Jij weet je wel heel zacht, maar komt in. Ja, dat is gewoon tegen te doen, hè?
Goed zo. Ja, zeg het maar. Wat wil je doen? Wat wil je nog eventjes hebben? Fotoprintjes. Dan ga ik hem nu de lucht in gooien. Is dat die 922? Ja, want die kan nu ook al een rondje doen met iemand gebruiken. Dan gooi ik er nog 5 minuten de lucht in. Nu? Ja. Zeg maar 20 minuten ongeveer gebruiken. Ja, zo. Ja? Is goed. Als je mij die cue geeft, dan kunnen we zoveel mogelijk accu gebruiken voor op het water. Oké, succes. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water. Having the time of your life
Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. De wedstrijd van het seizoen. Als het startschot komt, dat jaren we dadelijk, want er is nog geen wien. Maar op het programma zo'n 30 scootjes die strijden op deze langwaardewion. Alle jaren uit de IFKS op Ingenij, langwaard vanzelfs. En we hebben verder op het programma, daar kun je alles thuis volgen via de livestream. En daarbij jouw Jens Jongsma en Jaap Jongsma zien het commentaar. En daarnaast heb ik hier gasten bij me staan, waarmee we vaart bepraten en nijbeskorgen. Nou, genoeg om dus u te volgen, IFKS televisie. En de eerste gast, die zit hier bij me, dat is Jaap Jelle Veenstra, voorzitter van de IFKS. Jaap Jelle, goedemorgen. Goedemorgen. We binnen los? Ja, we binnen los. Nou, hier staat een apetrotse voorzitter. Ik ben heel blij dat we beginnen kennen. Natuurlijk maar het wedstrijdziel hier in Langwaard voor de 15e keer. Een lustrum. Maar bovenal, heel wichtig in de geschiedenis van de IFKS. We starten maar ons eigen televisiekanaal, IFKS TV. Dus juist dat hier heel mooi staan. We hebben de hele winter hebben we daar met mensen kunnen praten. Met experts, met sponsors, met leden, met de skippers. En iedereen is heel erg enthousiast. We willen daar maar het discussiesiel nog volle bekender maatje. Niet alleen de mensen op de wol kennen, zien wat er precies gebeurt aan de andere kant van de markt. Dit is nog maar een Lietse markt, maar ik op de Gruttenmarkt. Maar ik de mensen thuis in Friesland, in Nederland, in Canada, in Nieuw-Zeeland. En we hopen daarmee dat het discussiesiel nog volle meer mensen bereiken kennen. En dat is denk ik wichtig, want we hebben mensen nodig ontdek. Nieuwe crewmensen, we hebben leden nodig, we hebben sponsors nodig. En het is viersen te mooi. Dus ik ben heel blij dat we daar vandaag mee beginnen kennen. Nou, het lokweensje in elk geval, mooi deze eerste stap. En ik denk, het jet net echt bij een standaard takenpakket van een bestuurslid. Hoe wie je dat om dit als bestuur te doen? Nou, ik vind het hele bestuur en zeker de sponsorcommissie en de werkgroep die we inzetten. Iedereen is ervan overtuigd wat we doen maar het scootjesiel. Het is cultuurhistorie van Friesland. Het is het uitdragen van een prachtig sportief evenement. Maar ik de beelden, de wedstrijden, de competitie, het fanatisme wat er in de skipper zit, is zo mooi. Dat moet niet in een liedse kring beluwen. Dat willen we heel graag uitdragen. En daar past een televisiekanaal erbij. Ja. Nou best al van de morgen naar het Palaver West, Jere. Hoe wie je dat? Ja, alle wat sloege koppen. Ja. Maar alle blauwe truien. Iedereen ziet het naar de koffie. Krijg als hier aan boord trouwens. Ja, zeker. Iedereen ziet het naar de koffie en naar een broodje. En dan krijg je van Siep Banstra, krijg je de eerste uitzetting. Jongens die er geen wien, we starten ietsje later. Maar in de loop van de dag komt er wel wien. Hij start een beetje uit die hoeken en hij draait in de loop van de dag draait er daar niet. Hè. Dus ik het wedstrijdveld moet onpast worden. Misschien een oerke letter, maar we gaan wel beginnen. Het moet een 4 wedstrijden worden. Dan hebben we een complete competitie. Dan kan ik zeggen wat is de zilvergroep en wat is de goldgroep morgen. En zeker hebben we toewerken naar treinmeesken op het podium morgen. Ja, en dat waar, hè? Want de al misschien krijgen we een beetje een uitstel. De wien komt draait. Die draait, ja. Wat daar hoe zijn? Moeten we wachten? We wachten een uur. We wachten een uur en dan gaan we beginnen. En dan komen ze alle keer achter elkaar. Dus mensen moeten heel erg opletten. Er komt een giel rede vlag, een rattenstut komt er omheen. En dan binnen de kusten 10 kan er dan starten worden. Dus mensen moeten ik niet denken, er uitstel, ik blijf wel even aan de kant zitten. Door er maar een kopje koffie of zo. Want op één zit die knalde, bam, lekker, en dan gaat het on. Ja. Dus opletten, dat is de zaak.
En do zelfs, hè? Zit je nou aan het aan de kant nooit de wedstrijden zien of zit je aan het voor de buis? Ik zou nog zeker de televisiekanaal on, want ik wil gewoon weten hoe het gaat en wat er precies op het wetter gebeurt. Maar er komt straks een boordje met de fotografen en de mediameesken en daar ga ik mee. En dan kennen we echt tot onder de geek mij varen en wat de diplomatiek on boord zijn wordt. Ja. Ja. Is er nou nog een of meerdere scootjes die je het extra in de gaten had? Nee, Oliger. Ja, Oliger. Ja, politiek correct. 36 plezier. Ja. Ja. Nou, ik hoop dat het aan het is. Ik hoop dat de wien wat omloopt en dat het net weer te volle wordt. Want daar is misschien ook nog wel kans op. Nou, Beer hebben we hand dat het vol eerder wie in Langwaard. 3-4 weken eerder, zeg maar. We hebben ook wel maar maken, maar Stier ontdek en maar Hudde Wien. En zij hoort dat er soms net eens goed zield werken. Nou, dit weer, en dat jij ik een beetje bij het scootje ziel. Daar is alles in hoor, behalve het weer waar. Ja. En een goede skipper, maar een goed trained team, die kan daar mee omgaan. En we zullen zien wat dat Joert en morgen oplevert. Nou, ik ben heel benieuwd. Dankjewel. Oké. En een heel soort willen en geniet er vooral van. Ja, dankjewel, want, toch wel zeker. Dankjewel, oké. Dan wie dit Jaap Jelle Veenstra, bestuursvoorzitter van de IFKS. En dan zullen we even wat er nog meer bij me te gast komen in. En dat is Sipke Brinksma. Hij is voorzitter van de lokale commissie hier in Langwaard. Sipke, goeiemorgen. Goedemorgen. Word is de best. En allereerst Lokbeenske. Ja, dankjewel. 15 jaar. Ja. Hoe is dat? Hoe is dat? Ja. We zijn eigenlijk Santje niet verder. We hebben natuurlijk 2 jaar net zield tijdens de coronacrisis net. Maar een soort ups en downs hebben we bij maar een heel iets ploegje begonnen. De bedoeling was San IFKS, San SKS. Nou, dat verhaal hebben we allemaal wel uitkouwen zo langzamerhand. Ja, kroegpraat. Nou ja, zei de vereniging ontstingen op een jong café. En door daar ben je voorzitter terwijl je eigenlijk nergens meer van weten. Maar zij is er een beetje begonnen. En nu staan we hier het mooi. Ja, de televisie erop en erop. En het is een heel groot evenement, want zo langzamerhand. Ja, want daar zei het al een beetje. Maar er is een soort verhoor in die 15 jaar, als het vergelijkt is hoe het nou is en 15 jaar lien? Ja, het zien op zich natuurlijk net. Het is precies hetzelfde. Alleen de organisatie wordt steeds professioneler. In het begin roepen we elkaar aan. En nu hebben we en een marifoon in de bus, en een paddenfoon en een telefoon. En die hebben het allemaal op. Nou ja, de televisie erbij. De exposure eromheen is heel erg verhoren. Maar het is nou hetzelfde besturen als 15 jaar lang. Echt hè? Ja. Hoe doe je dat? Ja, hoe doe je dat? Ja, want dat is wel, dat is net iedereen kunt ook. Gewoon het maar dreig mooi om een bestuur. Ja, maar ja, dat is het voordeel en het nadeel van het Lidsdorp. Het voordeel is, je kent de meesten. Het nadeel is, je moet erin zitten, maar dan ben je nog niet te doen. Dus je bent er eigenlijk een beetje te veroordeeld. Ik kan het op delen. Ja, weer vol ik het altijd opgehaald voor zelfs. Nee. Nou, dus hij is het krek al. Dit is een beetje lang waar, hè? Dit waar. Ja, het is. Het is of Hudewien of helemaal niks. Of daartussenin, we hebben net zo'n volle keuze hier. Nee. We hebben het correct ik al even. Uitstel eerst. 4 groepen die het starten. Kan dat terug in? Ja, dat zal vast lukken. De verwachtingen zijn dat er later op de dag in ieder geval wat wien komt. Jan Spiekerman had het vanmorgen nog even melden. Wij starten normaal gesproken 's morgens maar 2 wedstrijden en dan middags 2 wedstrijden. En dan tussendurch alle mensen gaan lunch regelen. Nou, dat rent helemaal in de soep. Maar ja, dat gaat het hier meestal, want het gaat nooit zo dat het in de draaiboeken staat. Maar de hoofdmoot is, wij willen zielen. En dan gaat de lunch er even bij tussendoor. En ik hoop dat ze die om 4 of 4 uur nog te pakken krijgen. Ja, en dan moeten ze hem tussendoor maar even een stukje bal en een binnenwerkje, toch? We hebben wedstrijdskip, ik zei van hoe doen we het met eten? Ik zei van dan brengen we het. En er ben je rips genoeg, dus dan brengen we het eten aan boord. Ja. Doen we bij de scootjes zal ik net iemand dat zelf regelen, maar voor de commissie regelen we het wel. En je hebt zo'n 30 scootjes onder start. Een heel soort. Dat ben een heel soort, ja. Hier op de Langware Wiel, dat is net zo heel groot. Nee. Hoe regel je hem dit? Nou, we hebben al meer aan. Ik meen 44 op zijn heest. De maar is nog natuurlijk helemaal uitdiepen. Behalve aan de kant, daar is wat ondiep. Maar vanaf 50 meter gaat het glong en gaat het omheen. Dus de maar is eigenlijk een heel stuk groter dan vroeger. Volle diep, dus het kan volle meer laaien. Nou ja, en zo'n 30 scootjes op zo'n grote maar vissen met die is weer. Nee hè? Maar goed en als het goed bijhouden wordt. Ja. Want is er een maximaal aantal wat je komen kan? Nee. Dat hebben we nog nooit, we weten het net. Nee. We zetten de inschrijving altijd hier. En de samenwerking met de IFK's is natuurlijk hartstikke goed.
De Langwaarder doet mooi, dus Ingen Kerser. Maar ja, we krijgen alle medewerking. Dus wij zetten de site hier, die gaat een week van tevoren er dicht. Want wij moeten natuurlijk de papieren kleermaatje en alles erop en eraan. Maar ja, het is succes te gaan melden, ja, dat zullen we dan wel weer. Ja. Iedereen krijgt een plakje. Iedereen een schildmaat. Dan zien we voor size-wedstrijd. Ja, precies. Oh, dan gaan we gewoon wat langer terug. Ja. In groepen. Hoe worden die groepen maken? Die groepen worden een beetje maken op basis van resultaat vorig jaar. Ik bemoei me daar zelf helemaal niet mee, want ik zit wel in de commissie, maar het wedstrijdgebeuren is volledig in handen van KWVL. Werd ik wel een soort mensen van u zien zitten, want zo zit ik beide alle keer. Dan wordt de jongen van een beetje op het resultaat, de lengte van de scootjes. Dus we zien morgen, zat Jaap Jelle zei, morgen hebben we de finale en we draaien winnaars uitkomen. En dan hebben we niet in 12 draaien. Ja. Maar daarnaast hebben we discussies weer indeeld in lengteklassementen. Zodat in uit een, nou ja, zeg maar, uit mijn lidse scootje ik nog kans maak het in zijn eigen lengteklassement om een prijs te winnen. Ja, en dan heeft het de lidse A eigenlijk. Ja, nou, maar het geldt voor alle scootjes. Dus alle scootjes zijn indeeld op lengte. Ja. Het kan best wezen dat het overal, dat het net in de prijzen zit. Maar dat is in een lengteklassement, dat is het wel heel goed in rest. En dan weer stap in of dan bloedt de street tot aan het daar. Daarom hebben we het eigenlijk doen. Ja, wesje stoot je het nu uit? Wat zie ik het nu? Nou ja, ik ben van de morgen het dorp in geweest. Dat is druk. Het ben wel meesten van scootjes. Ja, wat ik eigenlijk op hopen. Wedstrijdgebeuren zelf krijg ik net heel vol van mij. Want mijn werk is hoofdzakelijk bewaal. Dat alles goed gaat. Dat zowel voor de mensen die het mooi doen als voor de taskouwers dat het een leuke dag wordt. Zonder probleem. Ja. En dat is eigenlijk mijn stukje van het verhaal. En het jongensprogramma is ook nog wel een beetje belangrijk, toch? Ja, nou, in het wapen? Ja. We hebben in het wapen is in de live muziek. Nou ja, dat is niet lang waar bekend om hoe daar zielen. Ja. En jongens, dan doen we horen ding. Dan geven we een glaasje bier of wat de mensen drinken willen. Maar het is in ieder geval het is heel gezellig in het dorp. Binnen de mensen die hierheen komen willen, de cafés weer alle griepen. Dus er is voor iedereen wat wil. Elke ieder is welkom. Het is net alleen nog voor het scootje. Nee, ja, iedereen is welkom, maar ja, dat is op lang nog wat doorgeweest. Nee. Nou, super. Hartstikke mooi. Dankjewel. Ja, dingen. En geniet er lekker van. En ik hoop dat het een keer mooie wedstrijd wordt. Ik hoop het ook. En je een heel soort succes met dit na-initiatief. Dankjewel. Graag dingen. Ja, super mooi. Bedankt. Nou, dat we Sipke Brinksma van de lokale commissie hier in Langwaar. Het ziet er dus uit dat we het lekker zielen zullen en morgen zelfs ook nog. En hoe dat zien, wil ik nog even haar hoe die deelnemers mooi aangebandstraan. Want hij weet wat die deelnemers binnen. Waar mat waar en waar moeten we vooral in de gaten houden. Want er zijn een heel soort skippers, in de IFKS zelfs in de C-klasse. En die zullen voor het eerst misschien wel even zien hoe ze het elkaar zielen. Dus we zijn heel benieuwd wat die nieuwe skippers al hier binnen en wat we opletten moeten. Hage Bandstra, goeiemorgen, mooi dat je er bent. Ik ga er even lekker bij zitten. Ja, maar dan ben je wat lekker heeg. Ja, dat heeft wel gelijk in. Ja, er is wat meer lengte, hè? Ja. Nou, Age, waar moeten we in de gaten houden? Nou, eigenlijk iedereen, want iedereen doet mooi om te winnen. De Olympische gedachte moet altijd zegevieren. En je kan van tevoren vaak ook zeggen van ja, dat wordt dan niks, maar daar moet je net vanuit gaan. Meidwaan is belangrijker als winnen, nee, ja, voor de winst. En nou ja, het liefste skipje wat erbij is, dat het zelf nog Ines Faber is. Nou, die is beneden de 15 meter. Nou, die is zieltiek wedstrijd, maar die is zieltieke fanatiek wedstrijd. Dat de gerust, de skeerkel, het scootje, dat wat langste is binnen de IFKS. En maar nee, dat is gewoon een competitie die bloed te staan. Ja. Maar om nou vooruit te blikken, om naar te blikken, is natuurlijk een beetje koffiedik. Maar er zijn wel wat grappige dingen in de club. Maar met zo'n 30 scootjes hier. Hè. En de IFKS heeft zo'n 60 scootjes. Dus de grootste held is hier. Ja. Dat is wel mooi. Maar wat eruit komt, daar ken ik wel spanningen in het vooruitzicht komen straks. Als je het resultaat straks heeft op een van de 2 dagen, dan eerder weer een kans hebben of geen kans hebben voor het kampioenschap. Want daar zit toch iedereen uit. Maar wat nieuwsgierig is, we hebben een hele
protte nieuwe skippers binnen de vloot van de IFK's. Alleen nog jammer genoeg binnen er hier maar 3 of 4 van. Ik weet net precies, ik heb even nog de papieren heen gezien. Die hoort wat in de gaten. Dat moeten we van de IFK's ook. We moeten weten wat voor mensen we in de kuip hebben. We hebben maar hutzielen. En dan ben ik een beetje letten op veiligheid en hoe doe je het met skippen, de nieuwe skippers. Ik onderbrek je heel even. Jij zo'n je microfoon iets dichterbij willen, dan kun je je wat beter verstaan. Oké. Ja, vertel. En nou, je weet best jammer uit. Voor het eerst hebben ze A, B, C en D hier in Lemmer, in Langwaar, sorry. Maar dat heeft niet te maken met de klassen van de IFK's. Dus de competitie hier staat volledig op zichzelf en het niet te maken met een toekomst. Grappig is dat ze op lengte indeeld binnen en lengte rent. En het enige wat ik denk van, nou ja, waarom net? Maar als bijvoorbeeld een lied A het allerhoogste zielt joet, kan er nooit winnen. Nou. Dat is wel, dat maar goed, dat moet je maar onder lang de commissie vragen. En wat die wat per definitie indeelt in de Zilvervliet. Ja. Maar wat nieuwsgierig is, nou bijvoorbeeld de Grote Pier, die is wisselen van skipper. Nou, heel benieuwd hoe dat eruit komt. Hoe komt het? In de Lietse A is bijvoorbeeld Jochem, hoe heet dat? Nee, Jochem zijn broer. Die heeft een Lietse kip gebouwd. En die zielde altijd in de zee. Nou, dat zien we net meer zeker. Het Bouke van der Vaart. Ja, Bouke van der Vaart, ja. En die komt nou in de Lietse A komt die te vast in. En dat is ook zo denkjes. En we hebben natuurlijk alle naar uitjoggen. Dat is, ik ben de familie bij ons. Dat is Jilles Banstra. Iedereen die stiert ook een beetje positief op tilt van wat zou dat skip doen en wat dit doet. Die helemaal van de groene opbouwt. Ja. 4 enthousiaste jongens hebben een prachtig stuk werk leveren. En wat dan hebben we het de? Welke scootje? De vrouwen Jantje. Dus en die komt in de vloot. En grappiger nog is, we hebben vorig jaar binnen er 4 B-klasses bij komt in de A-klasse. En Jilles wie vorig jaar 5 in de B. Dus die roegelen krijgt maar dat nieuwe skip zat de A in. En daar ben ik wel heel benieuwd naar hoe dat er straks uitziet. Had hij er een steende hark in? Ja. En dan hebben we natuurlijk een Heerschop, die vervangt zijn huid. Nou, de Engelsman? De Engelsman, ja. Dat is ik spannend hoe dat er weer uitziet. Maar die moet wel in de zee beginnen. Dus ze zullen net in elkaar. Ze kunnen elkaar net komen, maar in het IFK's kampioenschap komen ze elkaar net in. Nee, want de nieuwe skipper begint op nij in de zeeklasse, maar het skip gaat wel terug. Ja, en deze wedstrijden hier bij Langwaar, dat is nou aan de groep 1 en 2. Daar zullen misschien wel gewoon in die 2 ik even misschien de streepman gewoon gaan. Nou ja, op zich al. Ik heb tot aantal deelnemers ik zou net onbedingt in Holle. Maar dat gaat wel aan. Alleen nog, het is grappig. Van de IFK's komen de A en de C's elkaar hier in. Ja. En dan is het wel leuk, zo'n C'er, als hij dan van een A zielt, dat zal dan wat grutskiet opleveren. Zeker, ja. En dat is hier straks, dat vind ik wel mooi van Langwaar, dat iedereen het elkaar zielen kan. En straks wordt in een eigen klas weer indeeld. Ja, precies. Nou, we zijn heel benieuwd hoe het oor in is. En dan wachten we maar even af. Als die nog commercieel? Ja, nou, de wien komt er wel. Dat waarbericht ben ik wel goed. Het zal goed dat sinds hij nou als kind, dat moet eigenlijk zijn kracht wat verlenen. En dat in een simmer dan heb je vaak het omgekeerd, dat de zin de wien opfret. Maar ik denk dat de zin hem nou maar wat delja moet en dan wat wien ja moet. Maar vanuit Tolenwoeren om die tijd heen zou er toch een bevorken 2-3 komen. Ja, nou dat is een mooie poester wien ik nog wel. Maar ik ben net te hut worden misschien, maar het jou is wel goed te doen, hè? Dat is goed te doen. Ja. Ja, we hebben in de commentaarpost wat zielmakers zitten en dan zeg ik van nou ja, Matthias, maar even aan het werken wat reefjes in de zuil maatje, maar dan... Ja, en deze wedstrijd hier is het ook altijd een beetje spannend omdat het de eerste is en dat misschien ik wel wat veiliger varen als minder gouden risico's op ziekje, of? Nou, dat is moeilijk te zeggen. Want het is altijd raak, we doen het ik wel met orenwedstrijdjes. Dan zitten we bij het palaver, jongens, de rustig gewoon, de veilig, geen voor alles goed. Maar als een goudje als skipper en mijn mannen op het wetter zitten, dan
griemt het er altijd weer in het leven om. En dan wordt het zo spannend. En dan word je toch weer op zijn husten. En dan, ja, dan zou je zeggen van ja, neem in het begin net de volle risico. Ja, je moet nooit proberen een soort risico te nemen. Maar als je één keer aan het hutzielen bent, dan krijg je vaak wel een beetje orenklepjes voor de eigen. Dan dat je gewoon rond op het wetter varen. Ja, daar weet je zelf ook alles van. Ja, weet ik zelf ook alles van, maar dan heel skoflin. Ja. Nou, hartstikke mooi. Aangebouwd, dankjewel. We jaren die griffen het weer. Dan geven we nou even naar de reclame, naar de commercials. En we zullen jou graag dadelijk weer om. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
even in de oren microfoon proberen. Ja, deze bol. Nou, daar ben we er. En op deze maar, ja, daar staan we achter mij juist al dat de eerste scootjes die proberen te zien. Het dobbert nog wat op het wetter. Er zit nog geen zuchtje wien. De zin is nog heerlijk. Maar ja, dat betekent misschien ook wel dat het nog even wachtje matten. We hebben net op wachtje zullen dat binnen Jens en Jaap Jongsma. Zij zullen commentaar aanjoerd bij de wedstrijden. En al is het startschot er nog net, ben heel benieuwd wat zij aan het opletten zullen. Ja, goeiemorgen, allegaar. Ja, het is even improviseren. Hè. We zoeken eigenlijk rond deze tijd starten. Dat ligt nog even op zich wachtje. Dat zien we op de beelden niet mooi. Er is geen wien en je hebt wien nodig om te zien. Ja, nou ja, we wachten dus eventjes uit. Misschien is het voor de joggers en de harkers op zijn Fries wel even handig om uzelf misschien even voor te stellen. Dan ga ik even naar mijn heid, mijn compagnon, mijn beste vriend en mijn mede-commentator, Joert. Jaap, ja, welkom. Oh Jens, jongen, dank je wel. Wat apart, hè? Ja, het is krijg dagelijks werk, maar dan heeft mijn headset op. Ja, het is krek echt. Ja. Nou, Jens zit naast me, zoon van Jaap. Wij komen min of meer uit een zielersfamilie. En om u een beetje te introduceren, hebben we dagelijks met de zielerij te meidjen in verband met de zelfmakerij. En ik vind het geweldig om deze mede-uitzending mee te meidjen om het commentaar te gaan. En we zullen dat zo compleet mogelijk dwalen en anticiperen op de beelden die we zorgen. Maar het is nog rustig op een maat. Het is nog rustig op een maat, ja. Want door zielst al lang en een tiert, maar ik scoot je wel actief. Maar dit is de eerste keer met een headsetje op en samen in een hakje, of net? Ja, dit is gewoon even wat oors. Maar je hebt natuurlijk een geweldige overview straks. Hè, met alle beelden. Zoals wij hartstikke zien kennen, hebben we drones in de lucht. Nou, die kunnen 20 minuten in de lucht blijven. Dan moeten ze even 2 minuten naar de wal om een accu'tje op te heljen. En dan gaan ze weer. Dus iedereen heeft daar zijn eigen rol in om het zo mooi mogelijk in beeld te brengen. En ja, we zullen zien dat we de mensen die thuis inloggen binnen om ze zo goed mogelijk te informeren. Hè? Dat is uw taak. Ja. Nou ja, en het is leuk hè, om in ieder geval al even te zien dat in ieder geval een aantal skippen wel al het wetter opgaan. Om in ieder geval even te zien hoe de maar erbij leidt. Maar goed, we hoeven net altijd deskundigen hoe te praten om zien te kennen dat het dat het druut, maar dat het voor wedstrijdziel nog geen tiert is. We moeten er even op wachten, want qua berichten liekt het aasten richting het Middelzoeren wel goed te komen. Sterker nog, volgens de Windfinder hebben wij richting eind van de middag een mooie windkracht 4, maar misschien nog wel wat meer. Dat is op zich wel apart, hè, om het zo te zien en die vooruitzichten te hebben. Ja, en het is zo dat die aasten bakbord omgaat, oftewel linksom. Hij gaat langzaam kroept de aasten uit het noordwesten daar. En kijk wat je zei, in de rin van de dijk zouden we wat aannemen. Nou, dan kan het stoffen rauw. En dan hebben de blakken maar meer een haan. Dus dan is het actie in het En het is voor iedereen misschien ik wel even lekker. Want het wel bekend, in lang waren altijd wel even gezellig. Ik op de Vretenjoensal, dus even een bakje koffie op dek. En ze moeten het dan maar even geduld hebben. Nou goed, we beginnen het haast mooi in de gaten houden. Zou het al even zijn is. Hè. We beginnen haast in ieder geval richting groep 1 en 2. Die beginnen met de eerste wedstrijd. Nou, dat zullen we haast bij hem allemaal nog wel even presenteren. Wie dat binnen, in welke klasse ze zielen. En krijg wat aange, krijg wat zei. Dat is natuurlijk een grappig idee. Alles zielt eigenlijk praktisch door elkaar. We hebben haast in de eerste en in de tweede groep hebben vertegenwoordigers. Dus de A-klasse, de B-klasse, de C-klasse en in een SKS-schuutje. Dus in het kader van de veelzijdigheid is dat natuurlijk wel een prachtig beeld. Maar ligt waar, binnen nog dingen waar je als zieler op letten moeten en wat belangrijk is. Ik kan me voorstellen dat je in ieder geval een beetje in de buurt van het wedstrijdwetter bloeien willen. Maar... Ja, wij hebben natuurlijk
ja, wat ervaring in de Lietse boten. En dan is les 1 eigenlijk wel mee weinig wien. Bloeien in de buurt van de stad. Want kijk wat er zijn waar tot de voorzitter. De Rotterstut komt erin, de Reert Wiete uitstel. En zo gauw die strikt wordt, dan is het, dan duurt het net zo lang meer voordat je start te mutten. En als je start te mutten, dan is het ook wel handig om te weten hoe die start erin leidt. Dus die tijd moet je jezelf gunnen. En je moet eigenlijk net meer hastig wezen om daar te komen. Dus die rust kan je inbouwen. Dus dat scheelt wel wat zenuwen en jet ik bij een stukje voorbereiding. Nou? Ja. Nou ja, en je hebt natuurlijk qua keuzes in materiaal, heb je natuurlijk een grappig fenomeen haasten, want er is nog geen wien. Er komt haasten al wat meer wien. We gaan richting midden/einde dij, richting nog wat meer wien. Nou, bij de IFK's hebben ze de mogelijkheden om toch maar even in uw vak ik maar even te praten. Hebben ze de mogelijkheden tussen wat verschillende typen en doekswirters die ze kiezen kennen tussen de licht, midden en hudde wien. Wat is nou iets waar je rekening mee houden? Ga je fut op de stand zoals het nou is? Of ga je alvast je uitstellingen dusdanig indelen dat er wien komt? Wat zoest je ervan? Ja, dat is een lastige. Normaal gesproken zeg ik altijd van anticipeer op de actualiteit. Nou, dat zou in dit geval wezen 0, een beetje. Moet ik er wat bij? Dus, maar aan de andere kant, als er zield wordt, dan stiet in elk geval een respectabel windje. Daar wachten we natuurlijk op met z'n allen. Dus ja, want in de bepalingen stiet ik aan, joh. Als wij even erbij pakken, onder de 4 knopen wien, in een stabiliteit van 4 minuten lang, zolang het er daar onder bloeit, dan wordt er in ieder geval net zield. Nee, dat wordt er net starten. Dus je gaat ervan uit dat je zielen dat er wien is. Ja, nou ja, en we kregen het al hoe de verwachting is, nou ja, toenemende wien. Nou ja, dat zal wat letter in de midden waarschijnlijk wezen. Dus ja, je gaat dan, ik denk richting het midden waar, daar anticipeer je op. En ja, aan de andere kant zit er oerlap in de bepaalde materiaal. Dus dat zul je hier al een paar man mee een beetje wat bouten aan het stellen en wat vetter op, denk ik. Ja. Zo zijn er alle keer dingen aan boord die... Goedemorgen Tim, de nieuwe schipper op de Grote Pier. Zo zijn er alle keer dingen die nou ja, uitstellen kennen en samenstellen kennen. Nou ja, het is toch ook wel praktisch op beeld even te zien. Dat has in SK's net, maar de meesten in de IFK's wel dat je rustig met motor kan mooi even de haven uitkomen kennen. Nou ja, zo hebben we wel wat leuke vooruitzichten, denk ik. Zo het even samenvatten is. We gaan naast een eerste 4 kwalificatiewedstrijd in de zielen. Dan komt er een gold en een zilvervliet uit. Streep in de midden, boven en onderste helft. En die zielen morgen in een wedstrijd om de prijzen in de goldvliet en de prijzen in de zilvervliet. Nou ja, dat is een leuke opzet. En wat Arik al zei, je kan naast een mooi alle gasje in elkaar varen. Nou ja, dat is natuurlijk wel leuk. Het is de eerste wedstrijd van het seizoen. Heel lang waren voor het eerst nou dit jaar wat letter op de agenda. Normaal is het vrij betierd in het seizoen. En heb ik al zelf eens een paar keer in mijn ziel dat je 's morgens die nog even van dekkrabje moesten. En de mutsen en de rijnpakking aan en de overlevingspakking en de kraag omheen. En nou, dat is nou wel, het is nou wel oors. Er ontbreekt alleen nog een lieds detail en dat is een wien. Maar goed. En zo al gebieden zielen door je met wien. En nou, dat komt daar vanzelf. En ja, iedereen is nou mooi in de voorbereiding. En de mar vult zich langzaam wat met tuchjes. En ja, iedereen is er op zijn eigen manier mee bezig. Dat is leuk om te volgen. Ja. Ja, en het is sowieso wel uniek dat we het samen met elkaar in beeld brengen kennen. Het is in de voorbereiding van de week hebben we nog even met elkaar praten over de invulling van deze posities. Maar als ik hier en zo wordt iedereen er dan tijd, energie, maar ik financiële middelen instutsen het om dit als een uniek IFK's product te presenteren. Dan is dat volgens mij
alle respect voor iedereen die daar aan bijdroegen heeft. En ik denk dat het een prachtige aanvulling is op wat er vanuit Omroep Friesland al uitgestuurd wordt in de simmerperiode. Maar dat je dus haast de beide scootieklassen en hoe prachtig is het dat wij hier in ons mooie Friesland alles bij elkaar ongeveer 84 scooties op een maat hebben in 3 weken tijd. En we heel Friesland terugkomen. Ja, dat is prachtig. En een zielend evenement live in beeld brengen. Ja, dat vergt wel de nodige organisatie. Iedereen moet eigenlijk even weten waar. We hebben met elkaar beletten. Wat er zien wordt en wat de belangrijke punten binnen wat mensen graag zien willen. Nou ja, dat is aan u de taak om daar een leuk en verhelderend beeld bij te krijgen. Nou ja, dat is nogmaals alle respect en wat u betreft een groot applaus voor iedereen die dat zou opturen heeft, om maar even in de zieltermen te bloemen. Ja, we zien krijg even in beeld Alfred van der Bal. Dat is die had ik een move maken naar de redbad. De redbad. Ja. Dus de stieter. Ja, we zorgen natuurlijk een heleboel, toch wel heel veel wisselingen in de wacht. Wat straks in de C-klasse, vooral bij het IFK's, naar voren komt. Binnen een heleboel debutanten. Nou, dat is natuurlijk voor deze jongens hier is Alfred en team Redbad. Ja. En dat is natuurlijk nieuwsgierig hoe al deze mensen dit eerste weekend beleven. Met hun verwachtingen en met hun aspiraties. Dus dat is een mooie opstap naar een prachtig seizoen, hopen we. En dan hebben we de toeters van Sikker volgens mij tussendoor. Het leuke aan, om wel even nu te lezen, Alfred op een nice skip. Hier weer even in beeld. Wie vliegt hier een skipper op het scootje van Dokkum? En de procedure is nog een keer om mij als skipper hier licentie behouden in de A-klasse. Dus hij gaat naar een andere skip. Maar dat hoeft net te betekenen dat er weer in de C start. Hij mij op zijn skippersnaam en mij er in de A bloeien. Dus wil mij een oor skip. Nou, dat hebben wij met Tim Roosgeurie is hetzelfde. Die nou dit hier skipper is op de Grote Pier. Het vliegen hier de Roekepalle race eind van het jaar is net zo al wel debuteerd met zijn nieuwe bemanning. Maar dit hier dus ik weer vol in de A. De Grote Pier vliegen hier met Henk Rechts uiteindelijk degradeerd. Maar omdat Tim mij het scootje de waard wief, ik hoop dat het nog te volgen is, vol in de A-klasse bleun is, met Tim, met de Grote Pier dus in de A-klasse uitkomen. Oftewel, per skip maakt het net uit waar je ziet. Je moet als skipper en als namenmusje en dat je kwalificeert bloeien in de klasse waarin je zit. Als je boven in beeld wel een beetje een strookje wien op een maar het vult nou net heel denderend. Maar het is wel even nou wachtje. Het is, ik ben wel even aan het oriënteren van god, hoe komt daar de baan erin te lezen, waar gaan we heen en hoe staat het uit. Maar aan de andere kant, je kan je er heel druk om maken, maar je kan ik beter even afwachten tot er een baan in leidt, denk ik. Hè? Ja, zo is het ik. En om daar even op in te spelen, we zien een Olympische baan en die gaat linksom. Nou, als ik vroeger zei linksom, dan kreeg ik eigenlijk een klap voor de kop van u zei. Dat is een bakboord om. Dus alle merktekens weer een bakboord ronden. Dat wil zeggen, die hou je aan de bakboordkant. Dan ga je dus, je begint altijd met een start, dan een kruisrek. Dan ga je bij het merkteken in ga je bakboord om. Dan heb je een rondwiensrek naar een seatboei. Dan ga je gijpen. Dan ga je weer om naar een rondwiensrek. Eigenlijk van waar de start weer. En dan ga je weer naar een kruisrek omheen. En dan ga je plat vertlekken weer naar boei nummer 2. Plat vertlekken, dat klinkt mooi, maar verder wien, denk ik. Dat is verder wien, hè? Plat vertlekken. Ja, plat vertlekken. Dat is al een bekende Lemster uitspraak. Ja, stakje erin en dan doet het wel. Zoals we lezen kent hebben in de wedstrijdbepaling is het een oneindige baan. En die baan die wordt op een gegeven moment, streeft die het is een oeren, wordt bij merkteken in, oftewel bovenin, wordt die auker. En dan is voor de commissie is dat ik wel wat flexibeler heb. Je kan gewoon toch varen, dat je de tijd hebben.
En na een uur plus minus, dan gooi je de finishvlagger erin. De outkortvlagger komt dan op het finishskip. En dan tussen het skip en het merkteken is de finish. Dus overzichtelijk is dat. En als wedstrijd organiserend comité, het lijkt me ik kan wel lastig om er een dusdanige baan in te lezen en op lengte in te schatten van wat er nou net is, maar als misschien komen gaat. Daar ben ze dus flexibel in bij een oude optie. Ja. En wellicht gaan de meesten wel overwegen om de cruiserijken een hele beetje korter te maken dan wat ze normaal van doen winnen, om het iets compacter te maken. En nou, we zullen het zien. Misschien al. Nou. We houden het mooi even in de gaten. Ja, het is vooralsnog dan Aasten wel even wachtje op het winstje die komen gaat. Dan krijg ik nog even zoen de voorspellingen. Wij hebben verhalen zat, ja, maar de voorspellingen zijn dat richting Tollevoeren dat er nog echt wel heel rustig bloeit. Nou ja, goed, we moeten het maar afwachten en er is niks vrolijk als het waar. Dus op zich, zeker met de vooruitzichten die er binnen, kent ik maar zo wijzen dat het winstje wat jij erop steekt. Want even een morgen alvast jongen, dat het wel weer een hele oren dij werd, maar ik hoor omstandigheden, maar ik ken de winterjas wel weer in de tas. Ik geloof een graad of 11 wat er voorspeld wordt. En toch ik wil weer een beter aan doen, hè? Ja, dan in de tas. Dat is een goede toevoeging. Maar wel wien, hè? Vanaf het begin Ja. al, windje 4, noordwest. Dus of westelijk misschien iets. En nou ja, dat is natuurlijk dan, kun je vanaf het begin en qua schema kun je plaatsje in een beetje meer volgen. Je zou, Dus, sorry dat ik onderbrek, uw skip even we wel bivakeren. Hè? Dat is de man hebben de Sjoerd, ja, man en vooral je hebt er alle grote werken, we zien een heegwerker, mijn grote camera. Dus je de man onder het tintje met het droneplateau, rubberboot en al om. Dus het is wel even grappig om in ieder geval te leren van hoe het hier en al bivakkeert. Er zijn wat hakjes. Nou, wij zorgen u zelf net, want wij zitten helemaal onder in de helemaal onderin in de droom. Ja, hier is gehad, maar we krijgen het wat warm houden, maar we hebben het hier prachtig. En ja, wat Jens ook al zei, alle respect voor iedereen die dit toch in een hele korte tijd deelt zetten hebben. Want het is natuurlijk een hele organisatie. En ik weet zeker vanuit uw professie, maar ik van uw zeil eigen, verschot dit in een behoefte. Daar kan je net omheen. Dit is eigenlijk denk ik een hit aan het worden. Want als je het op zo'n manier eigenlijk in beeld kan brengen met drones en met boordje op het wetter en track and trace, de hele rattenplan mooi aasten in beeld bracht, dan maakt je de zielsport toegankelijker voor iedereen. Je probeert wat uitlezen te doen, hoe zo'n wedstrijd er dan uitshot, dat het een breder publiek trekt en dat misschien daar toch wat meer aanwas komt. Dat die mensen die er naar zorgen, die zeggen, hey, dat is leuk om te doen. Dat ik bemanningen oplevert in die zin. Ja. Dus voor, in de breedste zin van het woord is dit wel iets wat wij wat daar binnen mensen al en technisch is het een hoogstandje en mooi om te zien. Ja. Ja, dat is inderdaad het mooie is, je kan rondom een mar zitten. Dat is prachtig om te zien qua beleving. En of ook mensen absoluut net juichen om vooral thuis te bloeien en een livestream zien te gaan. Maar ja, hoe het Aasten ik in de wedstrijden bij hem thuis komt. Ik denk dat de mensen die de uitsturingen van Omroep Friesland, de SKS en voorheen de IFK's ik keurig in beeld brachten, maar die dat volgen hebben. Ja, de krijgt een prachtig totaalbeeld van en de sensatie die het is. Nou dan nog wat minder. Maar met de drones erboven, met de camera sticht op het veld, met een overview camera die het totale beeld schetst. Ja, je brengt echt het hele wedstrijdziel als een totaalpakket bij de meesten thuis. En de grap is dat het nou dus net thuis hoeft, maar dat je via de livestream, via YouTube, waar ik ben op telefoontje, iPadje, laptopje, weet ik veel wat voor mogelijkheden, misschien willen er meer.
Maar ja, dat kerst alles bij elkaar zien. Dus dat is denk ik voor de zielsport inderdaad en voor de IFK zelf een prachtige stap. Ik om naar de meesten daar, want onthoud wel, je bent inderdaad met haast 20 schuutjes deze zomer. Ja, daar zit ik een tolle stretje man bemanning op. Ja, daar moet ik naar je aan was Common Blue. Ja. Om daar even op in te jekken, Jens. Je de top het wel. Ja, wij zien zelf natuurlijk nog eens even op een scootje. En wij hebben dus die beleving, die kennen wij wel. Ik denk dat dat vooral erg leuk is om dat in beeld te brengen. En wellicht komen daar nog eens camera's, GoPro'tjes aan boord om die sfeer in beeld te brengen. Hè? Wat gebeurt er op zijn scootje? Hoe wordt het georganiseerd? Hoe is de spanning? Ja, het is prachtig om daar een compleet verhaal door te matchen. Ja. Dat we daar even op inzoomen aan boord. Hè. Dit gaat er bij de meesten vrij rustig op daar. Bij oren gaat het weer wat droeger. Het is een grappig iets om van nu dat blik ik eens een beeld te schetsen van wat er aan taak gaat. Hè. Je hebt het te maken met communicatie. Het voorskip, het achterskip, hoe ga je met elkaar om? Wat wil je van elkaar weten? Dit is een relatief lietse maar. Dus je moet elkaar goed op een hecht houden van de skippen die eraan komen. De skipper heeft zien wensen. Het skip moet in de trim, hè, dus de ouderstelling van eigenlijk alle wezenlijke onderdelen op een skip moet dat in balans wezen. Die moet zich daar zo lang bij vielen. Het skip moet goed sturen. Nou, Sabinder, daar zullen we vast dit weekend nog wel even op waarom komen in meerdere stukjes. Sabinder een hele hoop schakels die eigenlijk klappen moeten om zijn schuutje en iedereen die alles met de hand bezint op een perfecte manier zielen te litten. Nou, hier hebben we de eenvoud van Remy de Boer, uitkomend in de B-klasse. Die zit mooi rustig op zijn helmhoutje. Nou ja, die kan sturen wat er wil, het helmhout er dwars achter, maar het schip doet net zo vol. Maar daar heeft het dan een winstje voor nodig. Ja, daar wacht ze eventjes op en dat is prima. Dat is helaas vers langzaam in beweging komen. Dus zo wordt het langzaam alle skippen wel in ieder geval er maar opkomen. Hè, om toch, als er azen wat gebeuren gaat, omdat dat dan er in ieder geval kleven te wijzen en in de buurt te wijzen. Wat Jaap Krek al zei, je bent er net 4 met veel wij. Nou ja, dat is iets wat belangrijk is om te onthouden. Iets dichter en dan weer naar het uitzendschip. Hier hebben we de Gerrit de Vries. Ik in beeld, zeiltjes mooi omheen. Die droet al wel een beetje. De grap is langwaar is qua oerzicht redelijk oerzichtig. Dat kun je op de track and trace. Kun je dat aas ik mooi zien. Dat er in ieder geval qua wetter, wat krijgt er de commissie ik al even aan hoe wie. Hier hebben we in beeld, prachtig. Je ziet dus ik de skippen die er al op de maar binnen en dus al in een rond te druwen. Zien we dus ik in beeld. Dat is eigenlijk prachtig om te volgen, net alleen nog voor u, maar ik voor Jim thuis. Dat in die zin ik mooi te volgen is. En dat je de oerzicht van de markt hebt, hè, om even aan te gaan dat het Jiptes, zoals ik al zei, die in de midden is aardig uitbaggeren. Aan de zijkant is, nou ja, daar kent nog wel eens wat onjipper wijzen, maar daar kom je net iets heel erg volle
denk ik. Maar de mar is nou ja, in die zin romzat. Je moet alleen nog met de wienrichting wel een beetje geluk hebben dat het in een dusdanige richting is dat er ik een mooie cruiserak inlezen kan. Ja, want de maar, zoals wij alle keer wel weer, dat zit een beetje in een soort L-vorm. En dan in spiegelbeeld. Dus dan je hebt een lang stuk richting de Noorderouderwei. Je hebt een iets korter stuk richting de Jans Leersbregen. Nou ja, het zou natuurlijk het mooiste wezen dat er in die lengte richting de Wien komt te staan. En als het noordwest wordt, dan is dat ik haast het geval straks. Dus dan zul je richting het dorp starten kennen. En dan leidt de eerste ton ergens bij de Langwaarderveert in die richting. In dat geval alle ingrediënten voor in ieder geval een mooie baan, als het zuid komt. Ja. Ja. Dus dat is, ja. En waar hou je maar een goede baan? Wanneer leidt een baan er goeie in, om het maar zo te zeggen? Dat vrees door mij, Jens? Ja, verder hebben we niemand, hoor. Nee, ik zul je door me heen. Nee, dat ik niet, maar die reageert. Nou, dat wil ik wel even wat verzissen. Zoals je weet, voor mensen die misschien net heel volle doel hebben hoe het ziel niet zou worden. Je kan net zijn wien inzielen, punt. Dus dat wordt hem met. Dus zo'n eerste rak, zoals wij dat nemen, een cruiserak, dat leidt zo goed als in de wien. Nou, en dan moet je mij klappen op bakboord en stuurboord, moet je richting het eerste merkteken komen. Het mooiste is dat hij precies in de wien leidt en dat het dus zowel aantrekkelijk is om de bakboordklap te mijten, naar links dus, of de stuurboordklap, dat je dat zo mooi in de middendeel is, dat beide aantrekkelijk worden om te kiezen. Want je kan natuurlijk net mee zien, wat hebben we voor groepen? We hebben groepen van 18 jongetjes stiks. Je kan dus net eigenlijk met z'n allen de bakboordkant uitgaan, want dan wordt het druk. En dan heb je gauw les van elkaar. Dus dan kun je wat makkelijker je eigen koers varen, de banen hoe je erin leidt. No? Oftewel, als alles zich mooi verdeelt richting een cruiserak eerste boei. Als alles zich mooi verdeelt, jouwt ik aan dat een cruiserak de creëring leidt. Ja. Maar dat is natuurlijk hetzelfde bij een start. Ja. Nou, we daar even op inzoomen. Waarom zou je mensen bij een bepaalde kant lezen? Je kan je voorstellen dat de starter in principe exact in de wienrichting leidt. Heerks op een wienrichting. En er wordt natuurlijk wel vaker zijn dat de pinhand, dat is het merkteken, het vis bij het startskip wij, dat wat aantrekkelijker leidt. En dat houdt in dat je onder op een lijn starten. Dus als je zo gauw in regen, dat je dan in de gunstige slag zit, om het zo maar te zeggen. Ja, wat even voor de duidelijkheid, we hebben een startschip en we starthaasten tussen twee startboeien. Ja, klopt. Oh? Ja. Dus dat is een denkbeeldige lijn daartussenin, daar mag je van tevoren net doorheen. Dus daar zul juist, en ik zie dat alles onder, aan de benedenkant van die startlijnen, dus net aan de kant waar het wetter is, maar aan de benedenkant dat de schip, daar verzamel je. En dan is het best nog wel een kunstje om mij zo'n schuutje, zeker met weinig wien, qua timing eigenlijk wel dusdanig uit te komen dat je als het klokje op 0 is, dat je eigenlijk bij de startlijnen binnen. Ja. Dat is timing, dat is een stukje boothandling en een stukje inzicht, maar je ben ik even afhankelijk van je instanders. Hè? Want het is daar inderdaad een drokte van je welste. Nou droet het net heel hard, maar dat betekent ook dat het net heel makkelijk manoeuvreert. Klopt. En wat ik jou al in zit, ik was een lezingje soms en dan... doe maar. Nee, wat het zo ingewikkeld meidje. We budgen met iets wat we net joggen. Oftewel, we budgen met wien. Dit joggen net. Ja, we joggen wel wat vlaagjes op maar we vielen het vooral. Nou, omdat die waarneming van de vlagen, hoe het wetter en de waarneming aan boord met je zintuigen, om dat in kaart te brengen en daarmee weer je scootje voor te bewegen, met de bemanning erop. En dan ik nog op die het bij een start werden. Ja, het is ik complex. zei, mij ligt waar.
Nou, doe het maar eens. Hè. Doe het maar eens in je eentje. En dan kan ik je vertellen dat met dit waar... dat het bijna net niet lukt om op het startschot over de lijn te dobberen. Maar wat meer wien, wat meer weer constantere waarden. Nou, dan is het dan hoe harder het waait, hoe makkelijker het wordt? Nou, dan heb je in elk geval meer grip op het scootje. Omdat de motor, lees de zeilen, een bepaalde snelheid genereren. Nou, daar kun je dan wat makkelijker op anticiperen. Want je kan je voorstellen dat je met een lietsvlaag in de stad dobberen, maar dat de wien op een gegeven moment ook weer in fut valt. Ja, probeer het dan maar eens te timen. Ja, ja dat is een extra moeilijkheid. Nou is het sowieso wel, hè, je kreeg toen stond even een lekker bakje koffie halen. Toen ik bij mezelf ook al even hoor. Het is ook wel een complexe sport, hè? Het mentale. Hè? Je wil eigenlijk altijd op het wetter de tools Shen en Fielle en Fine waar je voordeel uit heel kennen. Maar het skip moet ik in een balans wezen met alle factoren op de goede uitstelling, zeg maar. Ja. En ben je al te betiid hoe mentale weerbaarheid sprutsen? Ja, dan moet je dus waarom? Nou, dan... Spreek je uit ervaring? Ja, ik heb het hier. Ik even meemaken met de welbekende H. Nou, wie wat belemmer, wat rappig. En dan moet je weer waarom. En dat is inderdaad, dan even een metaalspultje. Je moet je even weer oprapen en dan begin je weer opnieuw. Maar dan komen we haast en zal wel even over te spreken. Ja? Ja, dat kun je, nou ja, zeker. Zo, dat is, en dat is de grap, hè. Het hele starten, zeker met schuutjes. Het is gewoon ontzettend belangrijk. Zeker bij de kortere banen die je nou varen. Is een positie, nou bij de eerste treien bij een bovenboei is als alles rint zat het rint en je hebt skip in balans en je maakt zeker nog wat de goede keuzes, dan ben je als kopgroep, ja, ben je eigenlijk wel normaal sprutsen wel vertrokken. En de rest geeft mij elkaar in gevecht. Hè. Dat word je als vooropsteenders zo meer mogelijk, omdat je eigenlijk de god wel meidje willen. Maar goed, het is wel een belangrijk item om bij die start goed voor te komen. En dat wordt natuurlijk iedereen. Maar er komen eigenlijk maar een peer gehadelijk bij. En daar moet je eigenlijk zien dat je daar de voorsten van binnen. Maar goed, dat is het speeltje wat iedereen zo goed mogelijk tapassen wil. We beginnen daarnaast een mooi shot trouwens hier. Dat liet het toch wel wat te zien. Maar we beginnen daarnaast een hopelijk mooie Schenken. De gespannen blikjes. Iedereen wil zien wat de shot. Dus dat is een goed teken. We beginnen eerst er even uit voor de reclame. En dan komen wij eens met bij jullie om. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi.
At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
het aardgebied die aan boord is, klopt dat? Oké, dat is zo, dat blijft niet bij jullie dan. Oh, nee, Marcel, geven we nog start of... Ja?
Hoi, ik ben er niet. Mag ik het? Ja. Ik ben een boek. De grote man van het hele project. Ja, hoi, meneer. Leuk is het ook. Ja. Dus, een beetje mee kunnen kijken. Dat gebeurt er niet. Leuk gebeurt, hoor. Ja, dat is Wat je wel zou kunnen doen, dat je hem een beetje meer hier plaatst. Ja, precies. Dan heb je misschien Want ik vind dit meer het stadsschip. Ja. In plaats van meteen nog even daar naartoe. Ja. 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 Ja, maar daarvoor hebben we dit gaat gewoon en het geluid. Kijk in die andere Hey, hoi. Ja, succes jongens. Ja, hoi. Hartstikke mooi. Ik ga even kijken naar het. Dan ga ik kijken wat er gebeurt en dan stop. Dankjewel. Hoi. Hoi. Nee, je bent heel lang weer. Ja, de wedstrijd. Heel leuk. Leuk. Hoi. Oh, dan zie ik het je zo nog. Dan ben je groot geworden, joh. Ja, dat gaat maar door, hè? Nou, ik was in gebruik met beslaggever, dus ik had hem even ingegooid. Maar ik wil even op de poort pakken, misschien beter. Ik ga terug naar de poort. Net alles, hè? Het belangrijkste. Zet hem maar rond. Ja, Irak. Ja. Nou, mooi. Aan de regel maar wint en dan kunnen we die weer strijken. Moet dus allebei de apparaten schijnbaar hebben bij de hand. Ik mag wel een hoesje. Spullen jongens, hè? Borstband, weet je wel. Kan je meteen ademhalen door de gaten aan. Ja, slag. Op dan. Zijn we begonnen? Beter, of niet aan? Meter doet die doet het niet. Nee, je kan zo wel even weer proberen. Krijg je hem van de plek? Ja hoor, dat is helemaal goed. Ik heb alleen een kwartslag gedraaid, dat is alles wat er nodig is. Oh, okay. Jullie hebben in ieder geval nog... We hebben de vlag in beeld, mocht er wat zijn. Ik vind het meer stadsschipbeeld. Ja. Ja, Gelukkig wel. Blijf hangen. Ik zal hem blijven hangen hoor. Nee, de supermarkt nemen ze ja die geen. De heel ligt er in de buurt, hè? Hij verplicht de route lopen met daarna wel. Herst hem! Ja, jongen. Wat is die ja, die film al. Dat is niet een soort stadsschip. Vlaggenlijntjes hè? Dat is beter hè? Nee, dat is op zich wel prima. Dus ik vind het mooi zo, want als er de vlag heen wordt, zie je dat. Dat vind ik wel mooi. Kijk, we hebben de rips er wel omheen voor het shot van de startlijn straks.
Oké, hoi Sam. Ik zou het vragen, dan moet ik kwijt. Superhandig. Je bent nog niet weg, dus ik denk maar even. Als jullie klaar zijn met de wedstrijd, gaan jullie dan gelijk weer terug? Die gaan ze niet zitten. Nee, wij blijven nu zitten. En de finishwet heeft nog contact met de Lola, die heeft het wel? Ja, zij heeft telefoonnummer van Esther, dus zij gaat Esther bellen voor de finish. Dus dat is ook Dank voor weer. Een beetje lang hier. Hoe doen we dit? Ja, het is heel gestraaid. Vragen we niet veel, maar dat is niet zo bedoeld. Jullie hebben 5 2? Nee, 5, 3. Nou, die 5? 10 minuten. 10. Oranje. Ja. Dan 5, 4, 1. 5, 4, 1. En elke keer ga je doen dan nog over strijken. Dan doe je 2 vlaggen omhoog en dan gaan ook 2 vlaggen weer naar beneden. Kijk, dat hebben we met beeld leuk. Dan heb je de ene stellage, dan voor Ik heb het van de laag is tot nog op hoger dingen. Ja. Daar gaat het dan. Bij toeteren 11, 5, 4, 1 en 0. Er zit een computer. Ik heb het programma geschreven over CALV. Klopt. Ja, ik vergeten dat al, maar vergeten dat je van woord was. Toen ook nog. Toen ook nog. Zo gaat het dan. Ja, succes dan. Dank jullie wel. Ja, jullie ook. Ik hoop dat ik vandaag een beetje meer komen, want anders hebben we natuurlijk een uitzending. Ja. Maar we hebben gewoon met ijspegels op dek gezeten. Moeten jullie thuis brengen? Hoe lijkt het? Waar zit het in? Ja. Speciaal effect. Jo.
Zo. Nou, het picknickmandje mee. Ja, kijk. Nog kaas en een beetje wijn. Hij is dan een veel te stuk. Nee. We zitten nog aan een kop koffie. Voor wien? Ja. Ja, stuur het even deze kant uit. Zo, een spray olie erbij. Ja, wel spannend zeker. Je weet het nooit, hè? Komt er een beetje wind, Jan, of ik? Ja, Eén uur. Ben je mooi als ik erin ga denken aan? Ja, achter het groene kleedje. Maar dat komt erin aan, jongens. Ga los. Ja, is maar blij. Ja, 3,5 nodig. Zo precies. Ja, wel. Nou, wachten hè. Ja, tuurlijk. Wel mooi dat jullie er weer bij zijn. Ja, toch? Weet je een idee? Waarschijnlijk 1 uur van erin. Ja, maar ik weet niet zeker, maar ja. Zeker dat daar vandaan komt. Ja. Even hard open. Ja, dat kan allemaal. Sander beneden. Oh ja. Ja, ja, ja.
Ja, anderen die niet hoor, dat weet ik zo. Dan zit Jan er ook altijd. Vader zit Jan ook maar dit is techniek of zo. Dus gaan bij de secretaris proeven en dan zeg je, moet dat moet sneller. Ik denk dat ik van een keer kan zien dat je dat daarna overheen is gestaan. Dat weet je wel. Dan blijft je niet hangen. Ja, en andere dingen, dan heb je er kennelijk je feeling mee. En hoe ze maar één keer te zeggen, je vergeet het nooit weer. Ja. Ja, dat loopt ook wel. En wat, als je vaart staat er ook olie op. Nee, dat heeft geen... Waar moet het? Hier. Denk niks om dan, Ron. Gewoon boven. Nee, maar deze stoppel, daar had ik wel wat achter. Echt uitgevoerd. Dat is deze. Ja. Wedstrijden is de start in dit moment, dat terug in zijn maken. Dat stond er niet op. En het liep alles eruit. Het liep alles eruit, niet geloven. Die oude lijn, die kon ik altijd vol laten zien. Vanaf de gappel, die ligt er eruit. Ja, dat was nog kijk hoor, met jouw boxzak.
ik zo hard. Ja, Maar weet je wel. op een lang maar een jong, maar toch. Zo handig de spitsje, maar we wel graag waren. Maar zo was je het niet op. Ja. Die spuitjes komen zijn het voor u. Ja. Nee, ja, het moment niet. Ja. Maar... Oké. En wat is dit? Wij eten? Nee. Wat dat was het in? Ja, maar dat weet je niet. Maar nee, hoe goeie volgen. Dat is echt zo handig. Ja hoor, ik wil 1 meter af. Wij zijn klaar voor de voetballing hoor. Die staat al daar vandaan. Dat was ook de bedoeling. Of de voorspelling. Dus er komt nu Rubering. Daar die ja. En dit is hier nou tot nu toe gehad hebben. En nog een meter springen en dan draai ik ook. Waar is wat je
Wedstrijdleider, wedstrijdleider. Zullen we het startschip verleggen? Allee Rutger. Nee, Jan Aanbrengen. Ja, dat blijft. Nee, maar hij neemt Ja, maar dat ga je wel. Dus als jij om 11 uur precies in de wedstrijd met oké, ik ook. Ja. Kijken of we weer kunnen bedenken als Jij gaat ook of niet? Gerrit! Gerrit! Ja. Start de motoren. Moet je
even vragen aan Esther of dat... Wacht even. Esther? Esther zit heel op Tuske. Oh. Dat is niet op een motor. Nee, maar je schrikt je de klep zo. Esther, kom van de ding af. Ook kniepen. Ook kniepen. Oh nee, dat is nu wel. Heb ik ergens gezien? Vaar maar richting de hoge bomen daar aan Jan. Daar richting de hoge bomen varen. noordelijk, hè?
moeten maar even in de gaten houden. Nou, kijken of het een beetje doorzet. Ja. Ja, klaar voor? Nou ja, hoop dat het een beetje doorzet. Ja. Volgende vraag. Zeg het maar, Gerard. Mooi, dankjewel. Ja. Hoe heet die andere boot ook alweer? Willem Lodewijk? Ja, die andere? Dat weet ik. Cameraboot en Willem Lodewijk. Wij hebben net OW op de wal gestreken. We gaan proberen 11:30 te beginnen. Als dat niet lukt gaan we hier weer verder met OW op het finish of op het startschip. We hopen dat die wind een beetje doorzet. Hij zakt weer weg. Ja, dat gaat nu wel daar. Heeft nog geen zin om iets met u. Nee, mij ook niet. Ik zou het misschien niet weten waar. Ik heb wel een idee. Ja, in ieder geval wat actie om. Eén voor de boot en een zijn van de boot en één achter de boot. Maar ja, dat mag maar precies. Zo in te knallen, ja. Geeft de deelnemers ook het idee dat er wat gaat gebeuren. Ja. Let maar op, als Vincent straks gaat varen, dan gaan ze in één keer allemaal grijpen en weet ik veel wat. En denk je, oh jongens, hup. Maar wel zo hard gaan waaien dat het niet moet. Start ongeveer, dan heb je dan allemaal zonder tinting. Nee, vandaag. Je zat totaal geregeld. Je was 5 minuten stil. Je was in één keer hier. En dan 8 minuten later weer een beetje. Je hebt de focus gedaan. Ja, dat is precies. Misschien deden ze met de focus dat je het niet weer geluid geeft. Weet je wel, dat bliep echt. Ja, wat tolt jongens, dat deel wat probeer ik. Wat de fuck? Ik weet niet hoe het qua brief is.
zo lekker. 15 april. Duurtje. En daarna heb ik alles. Maar ik kon niet echt andere halen. Militair depot voor discipline opgesloten. Dat denk je ook van nou, maar dat staat er ook in. Nee, dat maar gewoon voor mezelf en dan moet ik ook de wettelijk toegestaan, dan ga ik niet gek doen. Weet je, van hier heeft toch een beetje naar, dus ja. Ja, dan gaat het speciaal. Zoveel maanden, dan haal ik de 20 bakjes en dan op dagje uit. Ik maak het een beetje, ik heb voor de dag iets gewoon, bij uitgevaren zitten. We kunnen wel een hele dag niet echt gaan, we kunnen wel eens een dagje naar de Veluwe of weet ik veel wat. Dan Duitsland. Nou, een hele keer door hier toen hadden we gedaan natuurlijk dat bijvoorbeeld, ja. Maar het nummer, ik maak er wel een dagje uit van het plaats zo of zo. Ja. Niet zo. Nee, dubbeltje ongeveer. Dubbeltje gewoon. Nee, dat is een Oh, ja, die zal. Dit is niet heel veel, maar zo. Nee, ja. Net een beetje. Ja. Krijgt het on, helemaal? Krijgt het on? De route ben je op. Oké, alles moet betalen. Behalve de wind. Net alles. Behalve de wind ga ik hebben. Ik heb van een week... En dat hoor je al, hè? Jan. Ik zag later weer een nieuw verkeersbord. Een nieuwe kreet, weet je wel. En hier helemaal achterlangs bij de zorgboerderij, straks terug, over spelende kinderen en overstekende auto. Ja, nee, die staat daar bij die zorgboerderij erachter terug. En dat fietspad maakt schapen. Spelende kinderen en overstekende auto's.
mooi. Maar zoek oogcontact. Ik zag een potje gisteren weer. Maar ja, met een spiegel en de zonnebril. Er valt weinig oogcontact. Oh ja, daar is hij. Aangezet. Nou, ik ben er wel blij mee. Nou ja, ik het niet meer. Is er nou regen of niet? Ja. Mooi geweest. Jouw tol, zo wel beschermd. Moet ik alles weer uittrekken. We hebben op een hamer helm 11 horen. Nou, een rollenboom. Ja. Zoals ik binnen zijn. Straks al erg zwaar. Helemaal niks. Nee, nee, helemaal niks. Hé, daar, zo lig ik niet vaak. Lekker. Dus dat lekker vastgeknopen aan de vangrail. Ja. Maar dan was je er al, tot wat meter. Dus hebben we ook inderdaad aangelegd wat we doen. Jaren geleden. En laat nou maar even. Tegenwoordig kun je met je app gewoon op de telefoon zien waar je het waard. Ja, daar ben ik wel een beetje eens voor je toch. En dat is heel fijn. Ik ben redelijk goed al in naam. Maar wat ze doen, wat ze wat de jammer dan in huis doen. Maar dat is sowieso. Als je nou mee een uitvaart, daar zijn zoveel landen op de kant. Dus als we een schuim hebben, die tekst is gewoon half blind. Je ziet dan die havenlucht erin. Heel hoog, heel droog. Ja.
bovenop die auto. Welkom met elkaar. De reden? Oké. Dat is inderdaad goed om te onthouden. De reden. Zo, stukje staan. Ja, is goed. De vlaggen die wapperen weer, de golfjes die komen op het wetten. De rimpeltjes komen eraan, jongens. Wordt dan voor ons ook dan voor de finish? Of hebben we echt een nodig? Ja. En dan blijven staan. Zou die naar het noordwesten gaan? UL? Kijken. Naar het noordwesten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Welkom waarom hier op de Langwaardewiel. Nou, als het een beetje achter mij zus, als de golfkus al op het wetter komt. Er is Wien en dus kan de eerste startgroepen beginnen met de wedstrijd. We zullen oer naar het wedstrijdverslag van Jaap en Jens Jongsma. Leidt de baan er goed in en is de Wien constant genoeg om te starten, man? Ja, Maaike, dankjewel. Nou ja, wij wachten mooi even rustig houden. Het is... aankomend is het 4 minuten zijn de oranje vlaggen. Je ziet hier het startschip in beeld waar vanuit de procedure starten wordt. We zorgen ik dat de boeien nog naast het schip liggen. Dat er nog wat witte reek komt. Ik weet niet dat de na je pauze al bekend is of dat het wat oors is. Maar we moeten er nog even op wachten. Dus de boeien liggen er nog. Er is gecommuniceerd om te proberen om Jelve Tolven het 4 minuten zijn te gaan. Dus de oranje vlag. 4 minuten later komt het 4 minuten zijn. Dan hebben we een 4 minuten zijn. En dan hebben we 1 minuut zijn en dan de start. Maar goed, we moeten het even afwachten. Vooralsnog bouwt de Wien wel wat op. We krijg ik mooi even buiten op... Sjenk en Jaap, hè. Er komt wel wat Wien, maar als er de hele mar al vult, is nog maar de vraag, denk ik.
Nou Jens, jongen, leuk dat je mij even betrekt in dit verhaal. We zitten naast elkaar, dus dat is net al te moeilijk. Nee, langzaam vult de wind vanuit het noordwesten wat op over de maar. Is altijd zo dat het eerst nog even grillig is, maar zoals we Sjen kennen is het zo, de beelden die houden het nou ook wel aan. Hè, binnen zwarte plakjes, het zielt en nou ja, dan leidt de baan daar is niks zo gauw mogelijk wel in je, maar reken je. En dan gaan wij... mooi hè, de track and trace. Ja. Just alle skippen, just langzaam verzamelen. Dus just ik in de midden, 3 of 4 gele boeikjes. Nou ja, in dit geval bij de Trijverijn en gele, dat leidt mooi bij het stadskip. Dus dat is hartstikke leuk om er af en toe eens even, bij te pakken. Om te zien waar het spul leidt en waar de skippen liggen in het veld. Want we beginnen haasten, zodat we krekkels zijn, hè. We beginnen een cruiserak in vanuit de start. Lavieri en soms van de Wien, het Anneke Dauma altijd jongt. Terwijl we nou zorgen dat de uitstelvlaggen er toch weer in komt. Hè. De reewitte vlaggen, de rattenstaart. Uitstel voor onbepaalde tijd. Dus dan heeft het tiert, het comité de tiert om het zaakje even de goeie in te lezen. En dan jou je even een signaal aan de skippers dat het nog net hoeft. Hè, dat er even uitstel is om in elk geval de goede baan erin te lezen. En dan kunnen ze net helemaal en de Jelvertoven voorbereiding zijn voldaan. Daar zit een uitstel op. Maar iedereen heeft dat door middel van het zijn ik even tot zich gedaan. En dan toch ik even, dan maar even wachten, denk ik, hè, op wat meer wien. Dus just het wil varen, zodat we vanmorgen naar de beelden zeggen wie het hier wel een stukje klassieke muziek onderkent. En dan hier wel even de Sneurtemorgens yoga wel even oppakken kent om even tot rust te komen na een drukke weekend. Maar het zielt in ieder geval een beetje. Hier Langwaar in beeld. De Zwan. Even zien hoe dat gaat. Terwijl we hier een melding krijgen dat u zijn televisie hoe 50 seconden uitschakelt. Maar ik hoop dat dat nog eventjes, of dat er iemand even komen wil daarvoor, of dat we dus zelf maar herkennen. Maar dat zal vast lukken. We moeten dus even afwachten en even zien wat er gebeurt. Het is wel van belang dat je in ieder geval voorbereid bent op eventuele scenario's en eventuele schakelingen binnen de wedstrijdmogelijkheden naasten. Oh. Ja. Dit hebben we krijgen. Het beeld zo uitgaan, maar we zijn nog in de lucht. Hartstikke mooi, jongens. Niks, niet voor niks. Het divisie is even wachtje. En dat zit ik gelukkig binnen voor u zeggen prima. Dus er komt wien. Nou, dat voordeel heb je. Dus het wordt alleen maar mooier dan dat we het nou joggen. En het is nou wel prachtig. Dus op naar een prachtig mooi schildij. En de meesten meer blij, zo wij even. Iedereen heeft er zin aan. En ik heb wel los, is het seizoen maar begonnen. De meeste teams hebben alles even getraind. Wijntjes op Snitselmaar. En vaak de tongetjes op een Hegermaar. Nou, zo is het zaakje redelijk verdeeld. En kan iedereen toch zijn oerenmeidje en de trainingen oppakken. Hoe belangrijk is trainen in die negen voor de samenstelling en de uitstelling van het team? Nou ja, met trainen kan je bepaalde automatismes kweken. Hè? Dus ik kan je voorstellen in de wedstrijd wil je bepaalde dingen worden in no time worden veroorzaakt. En dan moet je dan op anticiperen. Hoe vaker als je automatismes insliep je en traint hebt, hoe meer dat je eigen DNA en je eigen wordt. En dan is het gewoon anticiperen. En dat gaat dan volle sneller. Maar ik op Wien, maar ik mijn meesken. Je bezin je dus met een man of 12 of 13, 14, zo'n scootje. Alle taken zijn natuurlijk even belangrijk aan boord. Van stuurman tot pijler, alles erop en aan. En vooral de manoeuvres werd omgeerd bij een stad, bij een oerstark in het regen.
ja, dan moet gewoon alles kloppen. En dan is het natuurlijk fascinerend hoe je met zo'n stuk ijzer van 20 meter lang, hoe je dan bestuur bij mij een wedstrijd zeilen. Ja. Dus, misschien wel even leuk om even bij Del te gaan, even de posities aan boord en wat is dan de invulling van welk plak en wat de functies binnen. Het zal hier en daar ik wel eens eventjes iets oors verdeeld werden, maar normaliter van achter naar voren begin mijn skipper die het helemaal begint uiteindelijk bepaald waar het schip heen gaat. Daarnaast zit Jochem van het zien keer een adviseur, tacticus, die eigenlijk mij shot naar wat de wedstrijd ontwikkelt, waar de wien leidt en waar je heen willen. Dus een extra peer eigen, om het even simpel te zeggen, van skipper en bemanning. Die focust zich eigenlijk Jochem van het zien keer alleen nog op dat deel. Dus puur de uitkijk, puur het tactisch begin van het veld. Iets verder naar voren met het grutzeil beginnen we aan de grutskoort. Het zeil, sorry. Het zeil, ja. Ja. Het zeil, ik geef verder mij het zeil. En dan daar zitten in principe en we hoorden wie een man aan die dat beginnen. Ja, een bakboordkant en een stuurboordkant die op die manier beginnen wordt. Ja, en voor de goede orde, ik ben net domme loekers. Dat zijn dus mensen die inderdaad het gasjaan van het schip helemaal in handen hebben. Dus ja, alle belangrijke taken. Ja, de gashendel van het schip, voor en achterop, dat zijn de zeilen. Dus daar moet je gewoon heel goed op letten om dat op die manier goed van met elkaar te krijgen. Voor nu drie man bij de scoort ging je eigenlijk naar de zwudden, bakboord en stuurboord, links en rechts. Belangrijk, de zwudden zorg je ervoor dat je schip rug uitgaat in plaats van dat het op zijden komt. Een kielboot, zei het al, het een kiel en het derde balans terug. En bij rond- en platbodems binnen zwudden aan de zijkant, je ziet hier in beeld de houten zwudden aan het bakboord en de flapperen. Die zorgen ervoor dat een schip rug uitgaat. Belangrijk daarin is de bezinning wanneer dat zeil op bakboord stiert, is het bakboord zwart in het water. Daar zit een pijler bij die eigenlijk altijd shot hoe diep het water is. Dus met een pijlstok eigenlijk het water meet. Er zit weer een uitstelling op het zwart die ervoor zorgt dat mijn ik weten hoe diep het is en wat de uitstelling daarop is. Dus alles stiet in verbinding met elkaar daarin. Want voor de goede orde, je wil zo diep mogelijk zwart stekken om zo meer mogelijk zijdelings zwart te doen. Vandaar de wisselwerking tussen een pijler en een zwudden, man, vrouw. Maximale, altijd. Alles is maximaal. Je wordt de bezinning van het zeil wil je maximaal hebben. De bezinning van de fok wil je maximaal. Zij is alles toch wel heel erg qua fine-tune op elkaar uitstelt. En moet het eigenlijk in harmonie alle keer. Meer poppetjes, Jens, poppetjes aan boord. Gaan we naar het middendek. Middendek is belangrijk. Middendek staat het al midden van het schip. Daar zit een lier, soms één, soms twee. Bij de lieren zitten één of twee man die dat bezinnen. De lieren bezinnen eigenlijk het zeil omheeg of omleeg en de fok omheeg of omleeg. Dat is een belangrijke taak. Daar wil ik het onderliek van het zeil bezinnen. Die kun je wat losser en wat strakker zetten afhankelijk van de wien en wat voor profiel had je dan in een zeil willen. Dus dat is, ik werd een tandem eigenlijk op dat deel. Dan ga je langzaam verder naar voren, dan heb je daar de fok. De fok wordt beginnen terug in principe een fokkenist, een voorhouder en een tweede voorhouder. Fokkenist bepaalt hoe en wat, hoe de steen moet en hoe dat in zijn werk gaat. De beide voorhouders assisteren en zijn verantwoordelijk voor de fokkenloot. De loot die dan verder wien uitzetten wordt om het zeil zo breed mogelijk te maken. Je wil het zeil zo breed mogelijk zetten, maar je wil de fok wil je eigenlijk ook zo breed mogelijk zetten. Dus die kunnen de andere kant naar buiten. Ze wazen ik op waarom komen als het daadwerkelijk gebeuren gaat. Dus dat zijn alle facetten die met elkaar in balans staan moeten. Nou ja, daar de ideale uitstelling op is onderdeel voor een winnende setting. Nou, zullen we hier even de vrouwen Jantje in beeld. Waar het toch al even aan refereert dat schip een heel tijd lient. Nou ja, ergens lei, waar het in verschillende delen lei, maar absoluut net zielbaar weer. In ons geval hebben we daar
ik in hetzelfde traject leuk mij ronden mochten om de nieuwe zeilen te leveren. We zijn, dan ben ik net liegen, een paar maanden liend. Toen het schip alles behalve kleer wie in Bakuzen krek straalt, wie in opbouwende fase, wie in daar een mast op zetten voor de vorm, altijd maar even omheen koeren. En dan binnen een paar touwtjes in de mast zetten, zodat wij uiteindelijk het zeil daar meer te koeren. Het was wel een fascinerend gezicht, hè? Hoe dat dan iets zo'n loodse rieten wordt. Ja, dat is natuurlijk een onderdeel van het geheel. Hè? De zeilen, hoe meet je nou zoiets? Sommige mensen zeggen dan, ja, hoe doe je dat? Doe je dat met lasers of met wat voor apparatuur? Nou, het is in huis vaak eigenlijk nog altijd zo een meetlintje in de klauw van de gaffel en hier bovenin. En ja, dan meet je de zaken in. En in dit geval, wie het schip even naar buiten, mast erop, alles inmeten, zodat de productie van uw kant in werking geen koeien, nee, wat uitspraken en wat beslissingen die we dan nemen over wat technische zaken. Ik heb het letter nog wel eens even hebben. Ja, en dan kon zij weer via de losje en een sliepje en flexen en verfje. Tijdens het meten ging ze verder, hè? Dat ja, ze waren middelinstong in de brand, maar dat jouwt niks. Ja, en jouwt ik aan hoe fanatiek de man wie en ik werd aan te jaren hoeveel ambities er is binnen bepaalde groepen. Het is prachtig dat zulke soort dingen gestalte krijgen. En dat er jonge lui binnen die dat oppakken en weer een schip in de vaart brengen. Dat is prachtig. Ja, en zij werd echt een schip van de sloop rijden. Hè? Ik denk dat menig de Wemboord net. Ja. Wemboord in de grachten van Amsterdam. Ja, er moest net met 100 kilo aan bakboord zitten, want dan werd het gevaarlijk. Kwam het net clear. En natuurlijk Omroep Friesland het hele verhaal leuk in beeld gebracht. We hebben om te vinden bij Heer. Ik wil op YouTube hebben om te vinden een grappige documentaire van de man maken. Dat hier sleutelen en losje en alles erop en eraan. Wie de doop in Staveren geweest. En met het toch wel een leidje had het juist nog zien zijn hoe is het net te benjemmen, maar ik doe het al even. Daar kwam een mooi interview. Nou, hoe viel het nou onder zeil? Nou, de gevleugelde woorden. Dat is wel leuk, maar ik vond het werkje aan het schip eigenlijk nog wel leuker. Nou ja, en het feest nijdt hier. Nou, dat zijn wel grappige dingen om ieder daarin zijn ding. Maar je zegt prachtig met elkaar kleermaken. En het is wel uniek dat je zoiets met elkaar dwang kennen als groep maten. Maar ik met de steun van meesten en vrijwilligers daaromheen. En dat je zo'n schip eigenlijk weer helemaal opbouwen. Dat is bloed al weer bestaan, ik voor de toekomst. Ja, toen wilde ook nog even een leuke anekdote erin slingest. Zullen we toch wel even op een maat dat de wien toch weer wat inzakkert. Weet je, kijk even de stadsschip in beeld. Nou, even de droombeelden. Nou, je hebt zo wel het binnengin race monsters. Dus het is toch nog even wachtje op een stabiel windje. En dat het natuurlijk ik ergens maar eerlijk ziel te meidjen. Je wil wel graag een rindwindje hebben dat iedereen in staat is om naar voren te komen. Nou? En een rindwindje zie je, maar een stabiele windrichting is daarin twaar, denk ik. Hè? Mm-hmm. Je moet het op dusdanige eerlijke wijze met het inderdaad zielbaar wijzen dat de omstandigheden het liefst voor iedereen gelijk binnen. Dat ben ze nou ik, maar nog net genoeg. Het is wel leuk om te zien. Ik op die track-and-trace beelden krijg dat je wil zorgen dat iedereen langzaam wel wat verzamelt rondom het stadgebied. Voor zover het daar is of daar komen kan. Het geduld wordt even op een proef gesteld. We zijn een kwartier voor 12. Ik krijg nog even het waarbericht checkt en even bezoeken wat het aanjouwt. Het jouwt eigenlijk richting een uur als Ien echt wel een stabiele windkracht 1 en 2 op. Nou, daarna bouwt er eigenlijk steeds meer op. Dus het is even wachten tot ze de feun rondom de Mara zetten, denk ik. En als er dan komt, nogmaals, het zijn voorspellingen, het kan alle kanten niet goed, maar als er dan komt is het last, denk ik. En dan hebben we voor de rest van het weekend alle ingrediënten om er een mooi weekend van te maken. En wat doe je in zo'n tussentijd? Nou, dat is ik wel vaak. We stonden je krijg even aan dek boven. Dan zit je elkaar eens even, je praat even bij en je hebt er eens even met elkaar roer. Maar op zo'n schip, je kan eigenlijk wel even wachten. Aan de andere kant wil je je focus een beetje houden voor het moment dat het
gebeuren giet. Nou, diegene die gaat even op dek lezen door, die denkt alles leuk en aardig, maar ik bloei op mijn plekje zitten en als het gebeurt word ik een kleer verwijzen. Ik ben wel in de jaren dat wij de SKS ik wil meemaken hebben dan de bekende beelden bij een veenhoop en in het woord dat je daar tussen de BM en 30 graden lezen te wachten. Ja, het is nooit, als ik voor mezelf spreek, nooit een heel favoriet onderdeel van. Nee, en het is natuurlijk, dat is een van de karakters van het wedstrijdziel, karaktereigenschappen. Je moet je concentreren, je moet je focussen. En ik zeg ze altijd, als je alle dingen optimaal doet, dan ben je winnaar, 100%. Want dan ben je uit beeld wij. Alleen nog, dat kennen wij met het menselijk brein net. En degene die daar, het team die daar het dichtst in de buurt komt, ja, die wint de wedstrijd. Dus eigenlijk oor zijn, degene die de minste fouten maakt, die in de regel zit die voorin. Maar dat heb ik mijn focus en concentratie te maken. Dus dat is nog wel een aspect, dat moet ik trainen, op wat voor manier dan ik. Maar daarom is het ziel niks zo'n mooie complexe sport en complete sport. Zowel het fysieke als het mentale, alles komt aan bod. En gecombineerd in een stukje Hollands welvaart is het een prachtige combi van alles. En nou ja, hoe mooi is Friesland? Zo we nou ik even in beeld. Ja. Vanuit de lucht is natuurlijk de wereld ziet er prachtig uit. En ja, wij moeten dit toch een beetje voorpraten, Jens. Oh ja. Nou, ja. Dat redden wij wel op. En dat lukt dus aan de koffietafel. Dus ja. Dat is, maar de rottenstut die had er nog net. De vlaggen hadden er nog net heel veel zin aan. Nee, het is wel grappig. Hè? Het mentale deel van het speeltje heet natuurlijk mijn oren ik wel vaker zoer. Het is natuurlijk een stuk fysieke arbeid. Nou wil je hier net heel weinig van met deze wien. Maar als het echt begint te waaien en trop begint te waaien, dan is dat absoluut wel pittig voor de heren en de dames aan boord. Maar het mentale speeltje is daarin eigenlijk misschien nog wel, zeker per functie, nog wel een groter aspect wat van belang is. Dus juist een hele hoop wedstrijdzielers vanuit de eenheidsklassen, de Zeg-kwadraten, de Pampersen, die zich toch ik wel in de scootjevloot voegen om het wedstrijdtactische deel, wat daarin nou ja, eigenlijk een verkleinde, maar ook een versnelde opname is van wat er op de scootjes gebeurt. Dus je dat toch wel als een grappige kruisbestuiving van kennis en kunde die zich meer te wel binnen zo'n scootjevloot. Hoe is dat dik die in Jens? Dat is een aantal jaren adviseur geweest? Jawel, ja, zeker. Het is leuk om te dwan en dat het meerdere... Het heeft meerdere aanleidingen. Je voegt je bij een team. Je bent met een team bezig om het beste uit zo'n skip te helpen. Nou ja, dat is in je krijgt er een netwerk bij. Als je het juist en het leuke team hebben waar je bij aansluiten, maar dat ging voor het gemak van nu. Maar je bouwt gewoon iets met elkaar op. En dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. En buiten het feit dat het je in je agenda passen moet. In mijn geval of in uw geval is het... Simmers het zielen reden door je dagelijkse leven, maar dus ik in je vrije tijd. Nou ja, alles moet wel even kennen en alles moet wel even passen. Maar ja, wat zo beleef ik het tenminste. Wat je zielen kennen, wat je mij kennen, is ik werd een opbouw van je kennis en je kunde. Ik werd richting je eigen zielerij, maar ik richting je klanten en je tips en de tricks die je meenemen. Ja, je vullen je rugzakje per jaar. En nou ben ik hier in 30. Nou is het dubbele voor mij. Die rugzakje nou wel iets voller, denk ik. Als je naar de verhalen van vroeger. Maar ik hoor het hier van vroeger, jongen. Ja, dit is ik zo. En dat je eigen zielerij, ik denk dat ik een goede basiswijze ken. Met de liedse boordjes, dat je nou ik in de jongens die dan vanuit weer omgekeerd vanuit de scootjeswereld, in ieder geval dan 16 draadkeepje, die ervaren ik op hun manier in de liedse boordjes hoe direct alles is. Heeft er een min-shift of een winshift, een winskifting die zin zit dat mijn scootjes soms net iets daar in de gaten, maar met liedse boordjes ga je verdrijf jouw plekjes naar achteren en dan wil je ervan drongen
dat je een fout maken hebt. En het is heel inzichtelijk waar je die maken hebt, want het wordt fut uitstraft. En op die manier kun je je daar wat verder in bekwamen. En dat kan je natuurlijk, ik wil hebben nu op scootjes. Want in principe is het spultje, het ziel is hetzelfde. Alleen je doet even met meerdere mensen en mij horen skippen. Dus maar het principe van buitje met de wien, wat ik direct al zei. Je buitje met iets wat je absoluut net joggen, maar wat je wel waarnemen. De vlagjes nou iets meer bewegen. Ja, komt er iets in gang in. Ja. Want is het qua, we zien op de achtergrond de Engelsman even varen. Ja. Debuterend skipper Arne Heerschop daarop. Het grappige aan Arne is dat wij in de Tsjechische Bedraad al een paar hier met mijn zielen. En in mijn geval dat er gewoon leuke vriendschappen uitrollen is. Het grappige daaraan is dat Arne heel bewust er ik verkozen heeft om echt wedstrijdzielen te gaan in de Tsjechische Bedraad in dit geval. Ja. Ja. Ja, nou ja, dat zijn keuzes. Hè. Je wil je bekwamen en Arne heeft natuurlijk gedacht, mijn tijd komt daar eens een keer. Dat zeker eens even het zakje oerjout. Nou, dan kan ik maar beter in die tussen de jaren die er dan tussen liggen, kan ik mijn oerenmeidje. Nou, en dat is slim, denk ik. Hè. Ja. Want je kan in kortere tijd kan je wat sneller het totje nemen. Zo is het meest gaan aanrieden om buiten het Zuid-Zielen de horizon te verbreden en ik gewoon echt direct daarin de eenheidsklassen erbij te pakken, als het kan? Nou ja, het is natuurlijk een mooie kruisbestuiving. Hè? Ik bedoel, in uw geval de 30 kwadratklasse, nou, de deelname houdt net oer is wel weer een beetje in de lift. En dus wat dat betreft hebben we kunnen wat nodig. Dus in die zin is dat een feit. We zullen nog even, nog steeds dat we nog even in de wacht zitten. Zoals misschien je wel bekend is, worden de meeste zijn combineerd door geluidszijnen en vlaggen. Nou, daar is eigenlijk een zielbibel. Dat is het witte boekje van het KNWV. Is daar vermaken, daar ben gewoon afspraken die maken, wat je dan doet. Nou, we hebben het al even aan hoe de rottenstut, zoals wij dat nemen, dat die de reetwitte vlaggen die dan... Met een lange stut. Met een lange stut, ja. Nou ja, dat beschut in principe de uitstel. En uitstel stiet nooit als die het voor? Of dat ken u uiteraard wel, maar in dit geval is het alleen nog de uitstelvlag. Op het moment dat er nog een aanvullende vlaggen bij komen, zoen ze dat eventueel ik mij een bepaalde tiert, bij wijze van uitstel van noeren. Er kan dus een cipherwimpel eventueel onderhing je. En je hebt dus ook wimpels die een cipher verzint worden. Dus zou je de uitstel hebben met een cipherwimpel in je bijvoorbeeld, nou, dan is het dus in een oren uitstel. En dan weet je pas dat er na een oren pas starten wordt, op zijn beteerst. Nou, de startprocedure hebben we het al krek even een beetje over. Er komt een oranje vlag in, 10 minuten voor het... Als aandacht zijn, dat ze weten dat het met plus minus 4 minuten daarna, dat in ieder geval de 4 minuten erin gaan. En dat het dus nog 4 minuten voor een start is. En dat is mijn scootje met deze wien. Misschien ook wel leuk om dat even te vertellen. Je hebt natuurlijk een aanloopsnelheid en je wil een positie daarin kiezen. En je moet vanmorgen al even hoor. Een bepaalde kant van een startlijne die wat beter op de wien leidt dan de orenkant. Ja, je wil eigenlijk wel zien dat je op de beste plek bent. Alleen nog met 4 minuten te gaan en weinig wien. Ervan uitgaan dat met deze wien een redelijke oestage, toch op zijn minst 40 seconden duurt. Plan het maar in van tevoren. Hè? Als je ongeveer weet dat er kwartier iets aankomt, dan kun je daar wat op inspelen. De grap is natuurlijk nou dat ze voor alleen nog de uitstelvlaggen kozen hebben, zonder dus een tiertslimiet of een tiertsverbinding daaraan. Dus je moet er gewoon heel alert bloeien. Je moet erbij bloeien. Je moet om en bij het startschip een beetje rondvaren bloeien om toch wat er komt vrij gauw te kunnen schakelen. Ja, nou ja, na die oranje vlag dan komt er na 4 minuten, dus dat is 4 minuten voor de daadwerkelijke start,
kon het waarschuwing zijn. Dat is... het is maar een toeter, hè? In dit geval. Wat zei je toch? Een toeter. No? Ja. Geluidssignaal. Dat is een geluidssignaal. Plus het hijsen van vlag W. Ja, helder. Nou, dan... Dat is eigenlijk van de laatste jaren is er op een gegeven moment een voorbereiding zijn bijkomen. Dat is weer een minuut later. Dus dat is het 4 minuten schot, zoals wij het noemen. Dat is weer een geluidssignaal met hijsen van vlag P. En nee... 2 minuten daarna, dus 1 minuut verder, daadwerkelijke start, wordt die voorbereiding zijn verwijderd. Dat is strikken van vlag P en een lang geluidssignaal. Dan weet je dus, we hebben nog 1 minuut. Nou, wat doe je in zo'n laatste minuut? Ken je dan nog een hoop van? Of weer dat positie en wacht je en opbouwen naar de snelheid? Ja, in dit verhaal. In dit spektakel. Hoe minder win, hoe minder kansen je hebt van A naar B te komen op een snelle manier. Dus als het nog een minuut is, dan moet je al in de buurt van de start wezen. En liefst ik al een beetje op gang. En liefst ik aan de goede kant van de start. En dan eigenlijk heb ik nog zo weinig mogelijk les van nowhere. Nou, kortom, door dat maar eens. Ja, veel succes. Dat is nu dagen van de ultieme start. Nou, in principe ben we dan los. En ja, dan kunnen er twee dingen gebeuren eigenlijk. Dat is een individuele terugroep. Dus als het comité bepaalt dat een aantal scootjes te betiert door de lijn binnen, ze mij zelf interpreteren welke hoeveelheid daarvoor in aanmerking komt om het individueel weer om te helpen. Komt er een X-vlaggen omheen. Dat is een witte vlag met een blauw kruis en meerdere korte geluidssignalen. Dan moet je dus zelf bepalen wat je te betiert binnen. Ken ik zo wijzen? Ja, dat ken ik een foute inschatting wijzen van jezelf. Dat mag je dus zelf beslissen. Dat moet je zelf beslissen. Dus bij de SK's is het zo dat je terugroepnummers hebben. Dat is bij de IFK's. Bij deze wedstrijd is dat net het geval. Krijgen ze in de lietse boordjes. Je moet het zelf bepalen. Ben je te roppig of net? Ben je hoe de lijnen? Ja, dan moet je waarom. En dat is eigen verantwoordelijkheid. Terwijl het hier, sorry dat ik je onderbrek, maar het begint toch al wel weer wat te zielen, lijkt het. Maar ik even verkeerd, sorry. Ik toch het vermelden in Wurg. Ja, en de volgende optie is een algemene terugroep. Hè. Dan is het de hijsen van de EV-vlag en 2 geluidssignalen. Nou ja, dan weet je dat... Dat betekent, algeheel betekent iedereen, hè, dan ben er in aantallen dus te volle als te betiert starten beoordeeld. En dan gaat de hele cyclus nog een keer op nij. Ja. Dus de hele start op nij. Dan kan iedereen weer waarom. Dan is wie er maar te betiert, wie die komt in dat opzicht... nou ja, goeie wij. Dus dan staat het hele procedure nog weer een keer op nij. Het zou qua tijdschema in Uzedij zoekt toch iedereen wel aanrieden wel op het nette vaak te doen. Of het dan nog voor jouw wedstrijd in zielen willen. En ja, dan is het in de gaten houden. Ik ben benieuwd dat er al een boei te plak leidt of net. Of dat ze misschien toch aan het voorbereiden binnen om in ieder geval de baan er al wat in te lezen. Dat zou natuurlijk wel mooi wezen om in ieder geval daar een beeld van te krijgen. Dat je wel als zieler ik weet dat je wat er naar tak gaat. Wij in het tak in, waar het wedstrijdveld is. Ja. En wat is die koers? Wat is die idee daarbij? We zullen trouwens hierachter bij de Redbad, de Green Skip met Kroontje, er wordt nog een orenfok, denk ik, geïnstalleerd. Dat zal misschien bij de taannemende wien te meidje hebben. Dat ze toch denken, hey jongens, de wien komt door de maar, dan zullen we er haast niks trots zetten. Gaan we dan voor de echte lichtwaarfok of gaan we alvast terugschakelen naar een midwaarfok. Zo zijn er alle keer gedachten en ideeën aan boord in de keuzes waarin je nou staat. Ja. En dat is, ik zei dat, wat vanmorgen ik al zei, misschien bij de Wienaars Noordwest. Nou, dan rijdt de heegste tunnel leidt zo'n beetje bij de Jans Leert, maar in de hoeken. En dan zou de hele boei, de driehoeksboei om het zo maar te zeggen, die zal redelijk bij het dorp liggen. En ik verwacht eigenlijk dat de commissie nou wel bezig is om de boeien erin te lezen. En dan kunnen we haast wel langzamerhand dat we los een rijtje. Want even om de mensen nog even mee te nemen naar de baan. We varen even in de simpele term, we varen een driehoek en daarna
een lus. Hè. We gaan, Olympische baan, hè? Een Olympische baan. We varen dus eerst een treienhoek. Je hebt de bovenboei, voor degene die we vanmorgen nog net bereikt hebben. We hebben bovenboei. We zoeken het al even in beeld. Dat is, de bovenboei is boei nummer 1. Ja, en dan die gaan we linksom, bakboord om, ronde. Dan ga je naar een sietboei, dat is boei nummer 3. Dat zal een romwiens stik wezen, waar je opkruisend naar de bovenboei moet, omdat je net in de winning zielen kennen. Ga je dus opkruisend naar de bovenboei, die ga je bakboord om, linksom. En dan ga je rondwien, dat de wien of van zijden of dan een beetje zelfs van achteren alvast een beetje komt. Dat in mijn krek even hoe de wien op dat moment stiert. Maar in principe met dat rondwien bezield wijzen. Omboei treien, die ga ik weer bakboord om, dus wel linksom. En dan gaan we naar de onderboei, dat is nummer 4. Die leidt op het kaartje optekenen op ongeveer ter hichte van de startlinie. Die wordt op die manier ronden. Ik weer linksom en dan van nu daar gaan we naar de bovenboei. Dus weer opkruisen naar boven. En dan, voor de oplettende kijker, gaan we om de bovenboei net weer naar treien. Maar we gaan direct weer naar 4. Dus dan krijg je een verder wienstik. Nou, verder wien. Hier met zijn krekkel even hoe wil je de loerte er in hebben. De zeilen zo breed mogelijk uit. Hier is zo wat mooi in beeld. Het dokken maar een scootje met debuterend skipper Willem Kramer. Zit hij erbij op, denk ik? Ja, bind. Ja. Zal erbij op zitten. Maar dit is dus wat je verder wien wil. Hè? Je wil de zeil zo breed mogelijk uit. Dus het zeil is zo breed mogelijk uit. Maar de fok heeft op die manier aan de andere kant van het schip een zo breed mogelijke functie. Dus je maakt je oppervlak eigenlijk zo groot mogelijk. Ja, ze hebben Remy in beeld. Die moet nog even stikkie gebruiken voor het vakje. Want het is wat slordig overal deze winter. Dat zou ik in mijn in de analyse. Maar hier heb je eigenlijk een soort koers van de lus. Hè, met rondwien. Dan ben de scoorten wat losser. En dan vaar je dus bij een rommere koers. En om nog even rond te komen op het verderwiensysteem. We hebben hier bezwaren met een waaksdom in beeld joggen. Met een opstekker van zandje een hele meter ervoor. Het bloedt altijd wel een mooi gezicht. Een groot schip. Nou, hier hebben we de Langwaarders in beeld. Links het Zwarte Wierf. Ik mijn nieuwe skipper Johan van As. Jaap Hofstee het vliegt hier aan om ermee te stoppen. En dan moet ik weer als commissie of als in ieder geval als eigenaar moet je weer op zoek naar je nieuwe skipper. Ja, wat moet je nou kennen als je een nieuwe skipper binnen? Dat is, en wil je dat? Want je moet een hele ploeg daaromheen hebben met elkaar verzamel je. Het is wel grappig om te zien dat in de IFK's mij je dat in principe alle keer worden. Als je de benodigde papieren hebben, is dat een vereiste. Voor de rest kun je als matenploeg en je zegt, god, je moet leuk om een keer de discussie te zien en dan stuurt de discussie te keep. Zo simpel is het eigenlijk, hè? Ja. Je kan zo instappen. Nou zit het qua deelnamesaantal zit het wel redelijk vol. Maar goed, het jouwt wel aan dat iedereen die zielen ken en er nog dan het en mij elkaar zijn schip in de vloot houden ken, dat die daar in principe aan mij van kennen. In tegenstelling dat de SKS-club uit het skipperslaag komen moeten en de vereiste specificaties, de roots hebben. DNA, ja. enzovoort. Ja. Zij heeft ieder zijn unieke eigenschappen daarin. Ja, ja, nou het windje dat is, ja, het vult heel langzaam wat op. En ja, wij zullen nou meestal even gijpen, zoals wij dat nemen. Dan gaat het zeil, in dit geval van bakboord, bij aan een hiskop, gaat door een stuurboord. Dan doe je verder wien, doe je aan de wien net. Nou, dat... Want om even mee te nemen, verder wien gijp je dus en aan de wien ga je dus oestag. Ja. Oestag is een simpele vertaling van in een Annewiense lijn een oren koers bepalen wat er de wien van de andere kant erin komt. Nou, wat we kijken zijn, hè, je kan net in de wien inzielen. Nee. Dus je hebt eigenlijk een hoek van 44 graden ten opzichte van de wienrichting. Als je dan regen, dan ga je 90 graden de andere kant uit. Hè, en zo kom je mij sokkenslagen in principe bij een bovenboei uit. Dus in die zin is dat heel simpel zijn een manier om een cruisedijk te varen.
En voor de wind gijp je dus. Hè, dat betekent dat zowel de loerte van de vak als het zeil zelf weer het startschip met elkaar communiceren en de boeienboot die toch eigenlijk een plakje proberen te vinden. Hè. Het is nog wel lastig, hij bouwt wel iets op, maar heel stabiel is er nog net. Voor die beste meesken is het natuurlijk ook een mooie klus. Terwijl we op de achtergrond Sander Meters joggen met de takkomst. Thuishaven Langwaar, ik debuteer het skipper. Het mooie teken, wat voor teken heeft het? Het teken voor de snekenpaal er nog in, maar dan moet nog de T van takkomst met er nog in. Het is dat net een initiatief van Willem Zware? Ja. Ja, die heeft hem het oude Zuidwesthoek scootje. Ik geloof 2 jaar geleend. Misschien wel langer al. Toen kocht. En het skip hiet dus de takkomst. Het grappige daaraan is dat de naam, het idee er ik achter hetzelfde is. Hij wil eigenlijk zien dat er met de jonge man daar mij varen ken. En vrouwen. En vrouwen. Dat er mijn vader ken en dat ik op die manier de jeugd als opleiding daar verbruiken ken. Hij zit zelf, ik bij de Grutschoort, het is wel grappig. Er zitten nog een aantal jongens, ik van het Lauwerterschuutje op als assistent, om die jongens eigenlijk wat op te leiden. En het grappige is dat Johannes Meter, de heid van Sander, die nou dus skipper is, vliegt niet hier aan Joen het om te stappen op het schuutje van Huzem. Dus in die zin is er nou mooi als begeleider van Sison bij mij in dit project. Zo zul je maar dat als je het schuutje een keer leuk vindt. Ja, dat is het net bekwijt. Dan wordt het toch lastig om er helemaal uit te stappen. Maar het is wel prachtig dat ik bij zijn initiatief qua skip en qua meesken die ze zei, jongens, dit vind ik mooi als liefhebber en dit kennen we ervan. En wat nogmaals, het met elkaar regelen worden, bekostigen worden en bijhouden worden. Nou ja, het is gewoon prachtig dat zulke initiatieven bestaan. Ja. We zijn krijgen in de boei 4 waar inmiddels ik in leid. Dus dan, ik zou ze nog varen met de giertonsjes. Dat ben eigenlijk de startton. Die komen haast naast de startskip te lezen. Nou, je hebt zo in boei 4. Dat is eigenlijk de Verderwinse boei. Dus die leidt in principe in de buurt van de startlijn. Is nou net van belang, maar straks vol. Heel pas dat ze weer omkomen, hè? Ja. Ja. Hebben ze daar nou dan ik nog last van in het komende cruiserak die er komt? Want hij leidt er wel, maar ja, hij leidt niks mee, hè? Nee, het heeft geen functie. Je starten en dan is focus de marine, is boeien en daar goed uitkomen en bakbord om. Dus dat is eigenlijk even de focus die er nou is. Ja. Binnen dingen mij een start waarvan zij dat is een belangrijk. We hebben natuurlijk krek al even de positie kiezen en de snelheid. Maar je moet eigenlijk een goede start is voor de hele wedstrijd haast. Nou, zeker met de grote de skippen. Wij kennen al eens even waarom dippen om over de lijn heen en dan los. Wij hebben kijken wat hier bij het vliegen met Heerenveen gaan op Lemmeré, wat erop, waarom. Ja, dan ben je eigenlijk lees je fietsje in uw geval. Het was een pracht van de wedstrijd, want we werden even toch nog tweede. Maar dan het ik net zin gaan. Je kan natuurlijk al die slagen wat uitkiezen, want de meesten binnen al vertrokken. Dus wat we krijgen behandelen hebben eigenlijk, dat is even mentaal. Het is een teleurstelling, maar je moet eigenlijk veel focussen. En dan show je in dat geval dat je van 14 naar 12 komen kennen. En dat geldt dus, ik voor deze mensen nou. Je moet de wedstrijd is net verlaan. Maar de wedstrijd is net verlaan, nee. En het jet had ik al bij. Wij vroeger in de Tongens de Jong-wedstrijden op Lemmer, die binnen nog steeds. Maar dingen wij wel bij als jonkjes bij de 60 Godaard. En toen zei Ulrich Jager, voor de oudere garde, een bekende naam. Die Joris als les mij. Als je hem nooit 1 keer te betiert binnen, dan ben je hem alle andere keer een vistolet geweest. Dus dat is wel iets, dat kan je wel onthouden. Je moet er gewoon scherp wezen. En ken ik eens een keer correct de volle wezen. En dan ben je correct te betiert. En dan heb je dat maar te accepteren. Maar dan ben je in ieder geval scherp fut. En
belangrijker nog, hè, om zodra je het kennen, gas geven, dat is heel belangrijk in het verhaal. Nou is een liedje kanttekening in het verhaal natuurlijk wel dat je tijdens een SKS-wedstrijd een wedstrijd van 12 uur hebben. In dit geval zullen we denk ik een oerke, denk ik. Dus dat maakt het natuurlijk wel ietsje oors. Maar goed, de IFK's had natuurlijk tijdens hun IFK's-wedstrijden van Zimmer binnen de wedstrijd ik wel wat meer op lengte. Dat is ook zo. En dat jet ik bij een afweging. Hè? Ja, hoeveel risico neem je bij een start? Gooi je alles erin? Ken je bijvoorbeeld mij, heste je heer in het klassement en mut je alles weer om gewoon een eerste plek, kost hel je. Ja, soms heb je wat risico nodig om daar te komen. En dan moet je dan ken je dat wel. Maar er zit risico aan. Komt nog wel wat meer wien, zouden we nou joggen. Ja, het inderdaad. De motorboot heeft harde gang, dus er is harde meer wien. En mooi romme vlaag. Ja. Maar het zou toch mooi zijn als er in ieder geval een beetje terugzet. En dat het in ieder geval iets stabieler weer op gang komt. Nou, hier hebben we dus Tim Roscheuris mee, de Grote Pier. Zodat we vanmorgen al even zijn. Tim is in de A-klasse bleun opzien naar de Grote Pier wie als schip degradeert. Maar goed, die bloeien erbij. Hier de Strietber uit Drielst. Steven Sieseling, ik actief in de A-klasse dit jaar. Wij vliegen hier hartstikke best uiteindelijk als vierde eindig in het klassement. Zorg ik even heel mooi dat de pijler, zijn werkding, die prikt even in met het stokje in de kroon. Om Die even zit nowhere, hè? Die ken ik achter het zwart. Altijd zwart ik dieper ken of dat omheen moet. Want, logisch verhaal voor de meesten, maar misschien wel even om bij stil te staan. Je wordt zwart zo diep mogelijk in, hè, maar alweer had de kroon raakt. Ten eerste houdt het chin. En dat waren mijn dikke bries. Is het levensgevaarlijk, want als je nou wat driften en zwart raakt de kroon, dan is het een soort hefboom en dan kun je er wel zo de oer hinneteren. Oftewel, dan lees je met de hele kijker om. Nou, dat is net handig. Bult is al en maar win je de wedstrijd net. Nee. Seizoen net de eerste wijze, hè? Want het wel. Weet al je mij maken, Jens. Ja, samen bij. Ja. Ik krijg mijn droege onderbroek aan inmiddels. Wij hebben een keer bestaven online. Nou, dat is net vol aan. Kijk, nee, dat is iedereen auto rijden. Ja, terwijl inderdaad, nou hier rugs in beeld het Zwarte Wief en de verwisseling van Bas Krom. Het begint echt wat te zielen. Skipjes gaan nog wat schever, dus het lijkt er toch wel op dat het winstje zich echt wel. Dat het zich echt wel opbouwen giert. En hier die track and trace, mooi om te zien. Binnen al die lijntjes, het is net dat ze dronken hebben. Ja, ik zou zeggen, ze komen wel onder invloed wezen. Wacht even. Het is een mooi beeld. Shotje bij de start. Nog net direct beweging, sorry. Maar ik denk dat het nou net zo lang meer duurt, want het windje is redelijk constant nou. Dus wat mij betreft, zullen we wel beginnen. Hier hebben we ze droompiloten, bij mooie beelden. Prachtig. Jonge Jasper van bovenau. Het is ik als liefhebber als zeilmaker, maar het is natuurlijk super interessant om je vanuit een analytische blik en als ziel zelf om te zien hoe je tugage erop stiert, hoe je zeilen staan. Je zoent natuurlijk in alle promofilmpjes wel van werkje kennen, maar het zijn prachtige beelden. Het is natuurlijk een skierig op de achtergrond het scootje van Langwaar. De enige SKS'er, zoals al benieuwd. Sinds 2009 nu mijn holle zielen weer al op Langwaar de openingswedstrijd van de IFK's. En volgens mij is het al redelijk oude traditie dat er geen SKS'ers bij winnen, maar uitgezonderd het eigen scootje van Langwaar. Dus voor hun ik de eerste wedstrijd. Hè, de SKS had nog net in wedstrijdverband Shield. Traint al wel een hoop, maar het is tevens ik de eerste wedstrijd van Andries Brouwer, skipper. Terwijl we hier joggen dat er een makkemer scootje ik nog waarschijnlijk een orenfok erop komt. Ja, want zo je kan ook zien dat er wien is en die zou ik komen, dus dan hoef je ook net meer verder te gaan. In principe maar een heel licht waarvakje, want er komt alleen maar weer wien. En dat wordt nou ik bevestigen. Dus in die dan zou ik klaar scuperen in bemanning toch ik wil oproepen willen om daar net te lang mee te wachten aangezien ze in race 1 en startgroep 1 zitten. Dus daar moet nog alleen wat gebeuren. Ja.
Ja, dat zijn mooie shots. Hè. Als er gewoon het windje komt, een mooie broeske voor de kop. De golfjes die er vooruit springen. Ja, dit wordt alweer een eind leuker om naar te zien. Ja. Prachtig. Alfred van der Pal op de redbad. Dat zou vanmorgen ik alleen maar zijn. Ik ben mijn oor, Krekkers Timro Scheur is mijn oor skip actief is. Zulde vroeger voorheen op Dokkum. Nou, dus ik qua skip een transfer maken. Maar het begint echt wat te zullen. En het is leuk om te zien dat het oer de hele mar ik wil begint op te vullen. We hebben, ze krijgen in onze onverwachte pauze. Koest het ik mooi zien dat Boppen in de mar het windje uit de wal wel komt. Alleen nog, ja, hoe verder, nou dit shot is nog volle mooier. Hoe verder naar ondergang dat de wien echt opdroeg. Dus just nou echt de wienvelden hoe de hele mar wil opbouwen. Nou ja, dat is, hier hebben we hem, hè. Uzane. Ja. Nou, jongens, anders in de officiële debuut. Dus, nou, zo allicht wat spanning aan boord wezen, maar dat is alleen nog maar prima. Dus en ik logisch, hè? Denk ik. Ja, zeker. Ja. Als je toch het stokje in handen en je kan er... ja, je gaat er maar rust in. Nou heb je een mooi rustig windje, dus dat is prima. Terwijl we Aasten, denk ik wel langzaam richting dat de uitstelvlaggen er eerst uitgeeft. Denk ik. Of misschien in ieder geval de 10 minuten Aasten wel ingaan zal. Want dan lijkt het nota wel al een paar minuten redelijk stabiel te wijzen. Alles zielt. Zo, en dat is... We hebben het vanmorgen ook in. Als het manoeuvreerbaar is en je kan varen, je kan betjingen en je kan plakziekje, wordt het zielen aan zich wordt steeds makkelijker. Er komt natuurlijk op een gegeven moment met een bak meer wien komt er weer de overkant weer uit. Dat het dreig wordt om het alle onder controle te houden. Maar en vol te houden. En vol te houden, ja. Maar nou is het in principe, nou ja, volgens mij prachtig mooi zielbaar en hartstikke goed zielbaar. Je gaat weer een vakje naar beneden, zwarte wief. We gaan even naar het startskip, letten. Ja, wat oranje vlagje met jet. Dat is nog 10 minuten voor de start. En dan zeggen we dat het zwarte wief de vak nog even doorgooide. Maar die zit ik in startgroep 2, dus in race 1. Dus die zal even rap moeten. Die hebben nog 10 minuten. Ja. En volgens mij zou de Rotterstutter wel uitkennen. Maar dat had ik misschien van mijn beurt. Ik denk dat hij op 6 naar beneden. Dat zal we even zien. Maar goed, we houden het mooi even in de gaten. Nou ja, dan is het natuurlijk interessant. Hier de jonge Jan, met Bart Westerhof. De zielt hij in, Jens? In welke klasse? In de B, hier promoveerd. Hier begon. Het voormalig scootje van Langwaar, de jonge Jan. Het P.J. van Langwaar zielt. Toen is Langwaar weer doorgegaan op bestaande 2 gebroeders. En nou wel hartstikke mooi dat het onder Jelle Talsma Watten in het zeil weer omgeet naar de originele routes. Maar dit keer mijn Bart als schipper. Ja, het is leuk om te zien. Die bovenboei leidt de plak. De baan leidt relatief mooi op een mar. Qua kant dat is ook belangrijk in het vermogen. In het vermogen natuurlijk ik al even hoe dat je eigenlijk in de lengte richting je baan wil hebben. Om in ieder geval de mogelijkheden te hebben. Zowel aan de wien als voor de wien dat je de slagen bepalen kan. Dat er ruimte is. Maar vooral dat je de ruimte hebt om er een mooi cruiserak in te lezen. Ja, want als je op de breedte van de maat bent is het gewoon ontzettend lastig om dat voor elkaar te krijgen. Je zag inderdaad hier op het kaartje, ik boei in al lezen. De oren boeien is wat interessant. Het boei treien leidt even aan de havenkant, zeg maar, de dorpkant. Nou, en boei 4 leidt ergens vlak voor de startlijnen tussen alle lijntjes van de zielers. Nou ja, dat is mooi om te zien. Dus leidt alles te plak. Nou, we krijgen dus al zo'n dat de oranje vlag erin komt. Dus dat in principe de procedure Aasen starten gaat. Je zal zien dat Aasen de Rotterstutter waarschijnlijk op een minuut of 6 uitgeeft. Dan is het nog 1 minuut voor de 4 minuten zijn wat Jaap Krekkel uitlijn het. En dan begint de procedure echt. En wat ik al zei, het is mijn scootjes, maar deze wien is 4 minuten. Is net heel lang. Geen van nu dat mij dit waren. Hoe staag dat je in 44 seconden noorden binnen om van hier naar de andere kant te komen. En je moet dan een gangje opbouwen. Ja, het is uitdagend. Maar goed, het is...
Wel, Ja, je hebt krek dat het over 1 minuut gaat uitstellen. Ja, hetzelfde, hè? Ja. Ja, mooi. Dus dan is het nou nog... Zwarte Wief heeft de vak nog steeds del, dus het wordt een rappe actie. Die moet daar zijn dat ze er wel op die het bij winnen. daar nu nog allemaal aan het varen dan? Dus wij nu prachtig mooie blik even op het stadsschip. Hè. Dus just ik de schip hem alles even naar de line tak om te zeggen van hey, hoe leidt de start erin? Waar gaan we rekening mee houden? Waar houden we rekening mee? Ik mijn oren skippen. Hè. Je kan ik eens even zien waar leidt de grootste groep. Het is natuurlijk een keuze die je meidje kennen om te zeggen van jongens, waar gaan we starten? Terwijl we ondertussen een mooie... het praatje op het stadsschip jaren van de meesten die daar natuurlijk hun eigen wedstrijd hebben. Hè? Die aan het voorbereiden. Ja, die moeten zich natuurlijk ook helemaal verplaatsen in wat er nodig is en wat er verwacht wordt om een goede wedstrijd erin te lezen. Best een vak apart en we het wel eens Heeft dat wel eens onderleggen. Of net? Ik heb het wel eens een keer mij geholpen. We hebben nog eens een illegaal wedstrijd gehouden, weet ik nog wel. Ja. Dat is de rotterste eruit. De toeter. Dus dat is nog 6 minuten. En ja, dat is gewoon, je moet er de rustig in vinden en de goede dingen van. En vooral anticiperen op de wien. Want wien is nooit constant. Hè. De wien die gaat altijd een shift, altijd wat heen en weer. Soms is het 4 graden, soms is het 10 graden. En dan is het natuurlijk een zaak als comité om dat gemiddeld goed in de wien te houden. Er wat naar links gaat, een beetje naar rechts. En dat is een uitdaging hè, met deze wien. Ja, dan is dat een uitdaging. Maar dan word je het gemiddelde vaak dat goed is. En de rest is aan de skippersaas zelf om met die shifts, om daarop te anticiperen. We gaan langzamerhand gaan we naar het 4 minuten schot. Ik verwacht je nog een seconde of 5, 6. En dan gaat Asen het 4 minuten schot erin. Daar is die. Koest de timer er wel bij, hè? Ja. Ja. Dus dit is de vlag die ik hem herkennen voor de 4 minuten. Je komt Asen, zoals Jaap Krekkel even zei, er komt Asen nog een vlag bij. P-vlag komt Asen. Dit is vlag W, die we nou shorren. Sorry dat ik het even interpreteer. Nee, prima, maar dit is prima. vlag W. En over 40 seconden komt de P-vlag erin. Nou, ik denk dat ik wel weet hoe die eruit ziet. Iets met blauw en een wit vlakje erin. En die P-vlaggen die giet Asen op 1 minuut weer naar beneden, hè? Ja, dat is waar het 1 minuut zijn eigenlijk. Ja. Dat is Om in dus... de gaten te houden. Ja. We hebben een soort zwarte wier weer op het track and trace nog steeds lezen. Ja, die had net zo heel lang meer. Dus die zit in de eerste groep? Die zit in de eerste groep, Ja. zeker. Dus dat is, ik ken wel gangmaatjes, zeg maar. Ja, met de avanceren. Nou, iedereen is natuurlijk een beetje nou al haast en bepaald wat er dwang giet. Daar is wat ik al zei, de blauwe vlag met witte blok erin. 4 minuten nog. En waar we het nog net doorheen hebben, als je dan zo aan boord zit in deze tijdsvak, dan heb je, nou, als het goed is, heb je een plan A maken. Je hebt een bepaalde idee maken, wij starten wel aan welke kant van de lijn, dat vooral. En nou, dat is belangrijk om een plan te maken. Want mijn goede kant van de line zorgt dat het in het eerste deel aan de goede kant van de draakuitkomst. Nou, aan de goede kant van de line. Hè. Stel dat de line net helemaal in de wien leidt, dan kan je, als er iets scheef leidt, dan kan je door die scheefte derde voordeel uithalen. Dus kom we haast wel even op. Ik kan misschien wel haast wel even in beeld brengen. Die zullen we de B van Blauwe Huis nog in beeld, maar volgens mijn gegevens hoeft die nog net te zien. Oké, het is nog 2 minuten. Dus dan is het zaak om net eens heel fier bij het zaakje wijd te zielen. Zwarte Wief het de vakker ik weer op. Langzaam werd richting het gebied te varen, waar het Azen gebeuren moet. En we zien je Makkermal met de
Maar de vak al wat losser. Dus er zijn al mensen die nou echt al aan het indraaien zijn om op zijn plak lezen te gaan. Ja. En we zien dat er steeds wat meer winkelt. Ja. Lachjes nog wat strakker. Dus dit lijkt het gewoon een hele mooie zielerij te worden. Ja. Dat ben we toch wel. We hebben even geduld hebben, maar het is wel. Het is noodzakelijk om de positionering uit te voeren. Hè. Wij worden heen en je kan natuurlijk net zomaar even van hier naar de andere kant, want er zijn natuurlijk al geskippen. Dus je moet er nou eigenlijk al weten bijdraaien in om vrij te kunnen starten welke kant van de lijn wil je hebben. Ja. Dus het wordt steeds wat drukker op het lijntje. En onder de linebloe, hè? Dat is de grote kunst. Ja. We zien hier mooi in het shot de linker gielenboei bij het startskip. Dat is de ene, de rechter gielenboei heb ik nou net zo. Maar we zien gewoon dat het bij het startskip al wat drukker wordt. Ja. Dat betekent dat er normaliter lang het iedereen heel fijn bij komt. Daar waar het heel druk is. En we zien de vlaggen op het startskip ik wil dusdanig staan dat het op zich wel uit te lezen is om daar... Voor een minuut nog. Voor een minuut nog, oké. De crackers zullen we mij, Jens. De cracker Olaf Mol en Jack Ploy, hè? Ja, jongen. Dus, 100. We waren geen op, dat binnen dat is, ja. Maar, oh ja. Jorden, ja. Maar wij... Hoe je de dikke werd. Ja, dat ben... Jackie Nieuwlaat. Ja. Maar goed, maak er niks uit. We gaan zien. We hebben nog 10 minuten verder. Nee, 1 minuut. Ja, 10 minuten verder 1 minuut. Of 10 seconden verder 1 minuut. Ja, ja. En dan gaat er niet in de vlaggen naar beneden. Ja, komt er. Laatste minuut. Nou, dat lange geluidssignaal is ik die in, dus helemaal goed. We zorgen nou inderdaad dat het veld zich langzaam wat meer naar de onderkant van de line neemt. En dat is op zich wel logisch, want als je de vlaggen op het skip zegt, dan liep het dat ik wel de wat gunstigere kant te wijzen. Ja. Hier aan de heerskop met de Engelsman die dan wat stilheid, het zwarte wief die daar wat doorheen rent, de grote pier wacht het ik al wat. Dus daar zie ik het iedereen langzaam zijn plakje. En dat is natuurlijk belangrijk. We hebben nog 24 seconden. Hier Blauw Huis, mijn beeld in gang. Die zult toch mij starten. Dat zal ik wel klappen. Oh ja, hier hebben we de vreunschip. Klapt helemaal hier. Op het veld zit er wat onder. Die is wat een probleem. Blauw Huis het wel rond en no shoot mooi. We hebben inderdaad een mooi shot van Geline krijgen. Dat wat ik op die manier schenken. En een lang waardleidje nog stil. Ik heb iets in al geheel. Je komt een hele club onderop. En daar is het. En dan is het Algemeen. Dat is jammer. Maar het is wat het is. Dan binnen dus te volle skip tegelijk starten. En wat dat betreft... het is toch wel jammer, hè? We krijgen nou oproepen om er toch om te tinken. Ja, ze hebben net naar u luisteren. Maar ze net en dat is maar goed. Zo moet ik het altijd weten. Nee. Nou, in de show van de vlag, hè? De gele vlag met blauwe omhulsel, dat betekent algehele valse start. Ja. Dat betekent dat iedereen weer waarom moet. Dus er wien te volle te betiert om hem als individueel vals te beschouwen. Ja. We zorgen onderin dat het eigenlijk vrij druk weer, dus daar zal het punt ik geweest wezen. En dit is wel mooi gezegd hè, op de track and trace. Zoals iedereen aan de onderkant, hè, aan de benedenkant van de startlinie lezen. Dat ziet wat rondjes, dat moet om elkaar denken. Maar dus juist eigenlijk iedereen zich daar verzamelen. Nou, dan gaan we weer naar de bovenboeita. Hier in beeld. Terwijl we hebben het volgende zijn. Ik denk dat de 4 minuten. Ja, de 4 minuten hingen er al wat in. We moeten samen naar beneden zo meteen. Ja, Jo van de vlaggen volgens mij. Wat nou hing. Of jou en al geheel nog. Ja. Nooit halen, denk ik. Maar goed, dat maakt niks uit. We houden het mooi even in de gaten. Ja, nou de hele wasbuiten hingen. Ja, waarom ben wie het denkt. Maar... oftewel, alles werd op nij. En dan kom je weer in een tiertsbestek. Een paar minuten. Dus dat best nog aan de kant van de line. Je moet er nog eens even een keer gijpen. Nou wordt het wel redelijk spannend bij de meesten. Want je hebt haast nou zo'n beetje nog 4 minuten om het zaakje fit te krijgen. Dus ja, het is nou al volle meer verspreid dan het zo correct verspreid wie ik op jou een hele minuut. Ja. Dus ik weet zeker, de binnenhaasten jongens, die binnenhaasten aan de letterkant. Want daarom zit ik, je moet altijd eigenlijk in de buurt van het startlijn Lizenbloeien. En om te kunnen anticiperen. En dit wordt haast wel even nieuwsgierig. Of er nou haast niet meesten binnen die echt gewoon te let binnen. Dus wat je. Stiet het vol, stiet wel steeds wat meer wien. Dat scheelt natuurlijk aan alle kanten. Ik weet niet wat er nou helemaal gebeurt met de vlaggen. Want in mijn optiek zo de
zou minuten wezen. Ja, maar moet je kijken hoe ver ze moeten komen. En zo just, hè, ze ben correct starten, maar het hele zwikje moet nog weer eerst naar waarom naar de startlijnen. Moet nog weer waarom komen, met nog een keer grijpen, met nog een keer roestdag. Dus het is aan alle kanten wel heel interessant om te zien hoe iedereen langs op zijn plakje weer ziekt. Als ze het niet halen, ga ik niet met u beginnen, want dat is volgens mij helemaal fout. Terwijl hier alle vlaggen hingen. Iedereen ziekt dus langzaam zijn plakje weer aan de onderkant van de startlijnen. En dan is het eerste cruiserak ik net ontzettend lang, hè, of het zou joggen. Dus jouwt het ik aan dat je eerste deel van je wedstrijd, ja, die is gewoon heel bepalend voor de restant van. Dus het is een keer hier de welbekende molen op achtergrond, bloed een mooie. Ja, ik die hadden wien in de zeil. Ja. Nog 1 minuut. Dat zijn hier in Tuzik. Hier gaan ze dus mijn boordje. Ik heb belangs dat het een algehele valse start is. Zodat iedereen ik weet, stel dat je de vlaggen of het signaal net hebt, dat iedereen ik weet dat het algeheel vals wie. Dus dat is gewoon hartstikke belangrijk om dat op die manier te doen. Mogen zij een start maken? Ja, mag ook. Niet verstandig met al die stoetjes lijkt mij. Sjoggen langzaam de skip weer indraaien. 10 seconden. Zo bezwaar gaan. 2 naar beneden. Zo meteen. 4, 3, 2, 1. Alles naar beneden. Nog 1 minuut. Daar zitten we in de laatste minuut. En dan zien we hier de skekel van Jelle Los nog oerstuurbord verder wien. Waarom komen? Dat wordt het algemeen een vrij lastige opgave, ben ik bang. Maar goed, alles verzamelt zich weer. Er komt ik nog iemand van boven naast. Die had al wat raas en geschreeuw. Staven, vrouwen Jantje is redelijk tiert op de lijn, onderin al. Het rondte. Ja, en als je er hoe die uitkomt. Ik heb de indruk dat er bij de pinend, dus de lege kant van de boei, van de baan, dat die wat gunstiger leidt. We hebben nog 20 seconden. Nou is het eigenlijk wel zaak om gas te gaan. Zo nog met blauwe huis, meteen nog draaien. En dan ben je eigenlijk te let met draaien. 9, 8. Ja, dat zei ik. Hè. Dus dan is het op zich hartstikke mooi om te zien. En dan zul je de ST heel mooi vrij fut. Schone lijn, Jerben. Nou, dat is mooi. Dan hebben we... Dan ben je wel los. Dan ben je wel los. Nou, prachtig overview hier. Het is Jelvien. Dus jongen, ik nou wel heel goed dat de pinend gunstig is. He, dus het vraagt ski voor de lijn. Boven in beeld, hè? Even ja, voor de helemaal thuis. Dit mooi bij de wal. Dan giet je zien hoe stuurboord. Arne Heerskop, als ik het goed zag. Die vaart door stuurboord achterlangs. Die is heel mooi fut. Ik heb er nou al zitten. Zo maar eens even hoe die voor het hele zaakje langs zit. En bewust of onbewust, mooi vrij fut. Hopelijk dat het er verlangs gaat. Dat wordt nog... Dat is de vraag bij de Grote Pier. Dat wordt nog interessant. Kennen de verlangs, het er alle vrije wien en in de prachtig fut. Maar dat redt er net op. Hij is draait. En ik krijg net verdel. En dan had de Grote Pier weer een mooie positie, want die had wien. Die had rondte, die rent nou ik, als just hoe dan de snelheidsverschil in een draai en gewoon op volle toeren is. De Grote Pier die rent er echt, nou ja, mijn gang oerheen. Daar helemaal boven in beeld. Er is alleen een stuurboord draait. Nou, Jantje. Er is net zo heel volle wien, lijkt het. En dan is de vraag, die is hoe stuurboord. Nou, we dat heljen, Grote Pier hoe bakboord. Had de Grote Pier uit Wiekenmut. En daar ligt het toch wel op. Dan giet je de ST misschien net helemaal vrij uit. Maar dan is het onderling om het maar op te lassen hoe het gaat. Het is wel mooi om te zien dat... Het hem heel rom, hè? Het hem hartstikke rom. Je ziet de wimpel vrij rom erop zitten. Dus het is wel mooi om te zien. Die bien dus onderin het veld echt wel heel erg goed fut. Ja. Het hier bien, bouwt de gang op. En het is toch wel heel grappig dat je een heel winter een schip verbouwen. Dat je zielen gaan en dat je eigenlijk als beste uit de startpositie... Het is heel mooi. Prachtig plaatsje. Prachtig mooi. En is juist de Wienik opbouwen. Hè. Er komt steeds meer. Ja, alle rondte en gang erop. En, nou, wat meer vooral de eerste, Jens, de eerste stuurboordklap in Utrecht. Eigenlijk draait het erom. Als je die vrijvaren kennen, dan ben je los. Ja, dan ben je los. Links in beeld, helemaal links in beeld, daar is de Langwaard nog. Ja.
En lang waren we toch hoe de startlijnen komen. En dan binnen de eerste 3 of 4 uur. Ja, die ben eigenlijk vertrokken. Die just in principe... Of het met heel raar in, ben altijd gevaarlijke uitspraken, hè? Commentaar door. Ja, dat is moeilijk, maar wat een gang, wat een... Zo ik mooi, hè? De vrijheid. Heerschap blijft iets meer onder de wal. Nou, daar is iets minder wind. Hier op het midden, ja, daar heb je alle ruimte. En daar is wind plenty, dus daar kun je afstand meidje. En wordt er haast minder, ja, dan kun je hem van green hinder. Je kan er dan weer de bakboordklap inzetten. Maar je kan eerst afstand meidje, wat verschrikkelijk belangrijk is. En, is dat het belangrijkste in het eerste cruiseraak om te zien dat het een gat makkest? Nou ja, het belangrijke is om uit het peloton bij te komen. Hè, dat je gewoon de vrije wind varen. En tuurlijk wil je hem dan liefst zo goed mogelijk hebben, maar vrije wind is meer bepalend dan de ultieme klap. Ja, want je kan je voorstellen, als het nou prachtig in beeld is, als het schip gewoon in optimale snit en snelheid is, ja, dan haal je het meeste rendement eruit. Ja. En dan kun je gewoon de afstand meidje. En dan dan kun je het ook bepalen, hè, tactisch. Je bent baas, hè, zelf. Deze treien die er nou uitlezen, Grote Pier, wie hebben meer? Zwarte Wief, ja. En de vrouw Jantje. En er zit de Engelsman nog boven, hè? Ja. Maar je rugs in beeld. Ja, maar die ben op dit moment baas, gewoon op de dwaal. Wel de Grote Pier vol. De persvlaggen erin, hè? Dat zal de bakboord stuurboord uit de startwijs zien de ST wijzen. Het wie ik wat te zien op beeld. Ja, dat is een afweging, hè? Vind je het wurg om in het eerste rakje dadelijk de vlaggen te zien aan de andere kant regels bij regels. Je hebt elkaar eraan te horen daar op het wetter en dat is gewoon ontzettend belangrijk en dat is ook de regels waar we de Pier Gieterij. ST Gieterij. Grote Pier. Ja. Grote Pier Gieterij en Zwarte Wief ik. Dus het hele vloertje geeft bij elkaar al waarschijnlijk dan op wij naar de bovenboei. Zwarte Wief leidt een beetje in een waardeloze positie ten opzichte van vrouw Jantje. Dat de Grote Pier dadelijk mooi op gang is. De romte werd het. Dus echt zijn eigen koerszielen kent. Die had alle vrijheid. Even mooi om te zien. Hierachter, alle skippen die hem hierachter zorgen. Dat zit dus in dezelfde wedstrijd. En dat is 4 minuten lint op hetzelfde moment starten. Oftewel... Een verschrikkelijke eind nu bekend. Het gaat heel goed. Ja. Op de track and trace is het nog mooier te zien. Er binnen een aantal die binnen nou... We zien nou ik, hè Jens? We zien nou heel duidelijk dat de Grote Pier volgens track and trace boei nummer 1 zat helje kent. Ja. Dus eigenlijk vrouw Jantje, die bakken de slinger. Ik denk dat hij een strafrondje draait. Als het op track and trace klopt. Maar we zien eigenlijk dat ze de boei aankennen. En ja, dat zien we hier nou in beeld. De Grote Pier gaat als eerste omboei in. Timbro Scheurjes en bemanning. Keurig. Heel mooi. Dus mij een oorskip. Maar wel de ervaring al als skipper in de Grote A. En beetje rekening houden even met de jongens die aan de wind komen. Maar goed, voor de boei leidt daarachter. Dus dat komt helemaal goed. Al is een wollig bakboord. Hier hebben we Johan van As met Zwarte Wief. Debuterend skipper. Toch leuk. Ja. De boel erop zetten en dat je eerste pad prachtig mooi als tweede om de eerste boei komen. Dus dat is een knappe prestatie. Dit hier dus komt in de C-klasse als nieuwe skipper. Maar dan is het toch mooi om te filmen en te zien dat het skipje goed rent, mooi meekomt. Nou, nu is het weer de grap om de setting dus west aan te passen. Dat het romwien het zielt voor de Engelsman Arne Heerschop. Ja. Debutant nummer 2 op een tredde plak om een boven komen. En nu is het wel grappig of we eventueel ik bakboord stuurboords, misschien dat de dronebeelden dat zien laten kennen. Oh, je bent wel prachtig. Ja. En de skippen komen op bakboord naar de bovenboei. Takkomst met helemaal de achterdel voor stuurboord. Makkem tinkt hem nog de hel in, die draait er eigenlijk onder. Die heeft dus wel last van alle wien van de bakboordskippen die eraan komt. En dat is, je komt heel bezwagen, rugs nog met de set in beeld. Zullen we dus Bas Krom zullen we hier als vierde om een boei komen. Ja. En je ziet wel, hè, de Grote Field komt, het meeste komen op bakboord bij de eerste ton uit. Kom je daar door stuurboord aan,
zoals Ulbe, nou ja, dan ben je achter een BRD'tje worden zo'n meter ding dat ik. Kijk de cricket verlangs, ja, dan het bakboord voorrang op stuurboord. En dat scheelt zomaar dus een 100 meter als je pech hebt. Ulbe die draait hem daar nou al in, dus die shot eigenlijk Ja, een de Thuis, die komt als 4, de Redbad als 6. Makkem had het dus toch oprijden om ertussen te komen. Zo'n. Komt als Zon. En inderdaad, we zorgen dat de vrouw Jantje een strafrondje maken heeft. Want die gaat nou pas om een boeien. Dus die heeft zijn fout erkend. Dus we waren ze even zijn dat vlagje in de ruut is bij de Grote Pier. Maar dat zullen we volgens mij met een meisje herkennen. Nou, een prachtig mooi shot van het hele veld. Kijk, ik zie hoe verschrikkelijk eind dat het al in kunnen zit. Want de eerste die ben haast al bij de tonnen, denk ik, bij het Heelwiense eind, bij de Lus. Hier dus de vrouwenjantje, mijn SK-skipper Douwe Visser. Achterop zorg ik in beeld, volgens mij. Net als skipper, maar misschien wel als adviseur. Maar toch leuk dat je mij elkaar op die manier meisjes kennen. We zullen hier lang waar nog komen. Ja. Die sluit ik redelijk achteraan. Wie ik let uit de start bij, hè, dus dan wordt het al wat lastiger. Top het wel erboven. We zullen hier op het track and trace dat ze om boei 3 azen gaan op naar boei 4. Daar is de Grote Pier nou azen omheen. Die gijpt dus, ja. Ik krijg al even een uitlijn aan de winge woensdag. In dit geval van bakboord het zeil naar stuurboord brengen. Ja. Die is er mooi rom uit met zijn treien. Die ben echt wel een eindje fut en dat is wel in hun geval wel prachtig, want daarmee is een nou is het, ja, dat klinkt misschien wat apart na 10 minuten, maar daarmee is een groot deel van de wedstrijd in ieder geval voor de voorrijn. Je probeert mooi om te zien. Je probeert de jonge Jan de Loerte erin te dwan. En dan show we even hoe dat giet. Loerte met toch het eegje bij de fok. Nog maar net, want de wien is toch te volle van Sieden. En ja. dan remt het er eigenlijk meer. Hè, dan kun je een wimpelboes zien, de wimpeltjes bovenin, dat jou de richting van de wien aan. Je kan zien dat hij eigenlijk dwarsscheeps erin komt. Nou, dan is het net wies om die stok erin te dwan, de Loerte. Dus die haalde je er reek maar weer uit. Nou, jongen. Zwarte wief, mooi keurig. Ja. Het schip daarachter, de Streetbird, doet in deze wedstrijd nou net mee. Dus die kan je een buitenbeschouwing laten eerst. Dan hebben we Arne, het mooie afsluiting. De Engelsman. Ja, en dat zielt erom, hè. Ik bedoel, dat het nou net in een cruiserak. Daar heb je nou net lest van oren. Dus de kist eigenlijk met zijn treien als kopgroep, gapmeidje. En dat show je vaak, hè. Dan wordt het hele veld wordt uit elkaar direct. En dan show je gewoon dat de verschillen in de afstand eigenlijk al makkelijk binnen. Ja. En dan is het natuurlijk een genot als je voorin zitten, ben je rond te hebben. En waar je aasten, zoals die jongens het aasten niet door met mij zijn, die kunnen hun eigen slagen bepalen. En ja, als je bij die cruiseak zitten, nummer 2 met altijd het altijd les van nummer 1 in principe. Hè? Dus je herkent net bepalen meer. Hier is zo'n mooie situatie bij de boei. Ik denk dat we daar ik nog in. We zien hier op de monitor de ST die eigenlijk indraaien zoeken. Maar we zorgen verder wien dat de skeerkel van Jelle Los daar nog tussen komt. Ja. Nou, volgens mij. Die lei op bakboord. Die lei op bakboord. Maar dat hing het er maar krijgen van nou natuurlijk altijd er voor wie of net. Maar goed, het komt hier alle keer op deze manier prachtig mooi. Om de boeien heen. En dan is het leuk om te zien dat dat het zich langzaam in volgorde aansluit. En dan is het aansluit zien en voorbereiden op het volgende cruiserak. Dus er komt nou haast wat meer lijn in. Dus zoals de achtergroep echt samen met elkaar. Ik dubbel dikker omheen. Dus de ST nou helemaal aan de rechterkant van het veld lezen. Die leidt er over het algemeen, aangezien de wien van links komt. Net heel gunstig. Nee, die het wat. En we zorgen boven in beeld. De Grote Pier alweer
best wel een eindje in het cruiserak zitten. Dus die verschillen die rennen gewoon op als je vrijheid hebben. En zo zie ik, hè, Jens, in dit geval jongen, de vrouw Jantje, het 2 keer even in de situatie zitten hè, dat het wat knijpt wordt. Heb je dan pech, dan ben je net de eerste, maar dan is je stikken een beetje veertje. Ja. Het kan gaan dan. Dan ben je vertrokken. We hebben kijken hoe hier een risico nemen. Ja, dat kan, maar bliksem, denk erom, wegen het wel ouw. Ja. Want ja, je moet je wedstrijd ik net vergooien in die zin. En nou, trek het race al mooi aan, jongens. Grutte Pier het alle rondte, draait hem al in op bakboord. Dus die maakt het 2 klappen aansten naar de tonneta. Ja. Nou, de Engelsman die maakt het een tussenklap. Die probeert wat. Het Zwarte Wief gaat ik mee. Dus de eerste trial is er nou alle 3 op bakboord. En nou is dus Wolsa, de Grutte Pier zal de boei hel op bakboord. Het Zwarte Wief en de Engelsman, denk ik nog net. Dan is het voor Bas Krom op nummer 4 en de Uten Thuis op nummer 4. Is het natuurlijk wel interessant. Die kennen we natuurlijk ietsje verder varen. In de wetenschap dat zowel het Zwarte Wief als de Engelsman eigenlijk nog een keer extra draaien moet. Terwijl we eerst jongen dat Makkem om de boei komt als nummer 6 volgens mij. De Redbad daarachter me of het van de Polis nummer 7. Maar het is grappig om te zien dat de aanvalsslag van de Engelsman en het Zwarte Wief altijd aasten uitkomt. Of dat die jongens die de hoeken ingaan en maar 1 keer hoeven te draaien, dat die daar goed uitkomen. Ja, dat in mijn krek eventjes hoe dat bij elkaar uitkomt. En dat is grappig om te zien hoe dat in zijn cruiserak... En dat maakt de cruiserak ook altijd mooi, hè? Er zit een boel avontuur in, er zit een boel tactisch vernuft in. En dat jouwt, ik kan ze altijd. Hè? Dus je kan in die lus, in de Olympische baan, met de rondwinsten gebeuren, wil je altijd wat zielt. Daar zit er nooit zo heel veel verhoring mee in positie. Maar in cruiserak, dan kan je het moment van draaien kiezen. Je kan een aanvallende slagmeidje. Je kan controleren. Mooi shot, hè? Sorry dat ik die onderbrek. Ja. Maar er komt een god. Er komen 3 vrouwen, die moeten in lijn op elkaar wachten. En er komt een god. En ja, daar is dus de ronde. En daar kan de jongens van de Gasmer er mooi van profiteren. Ja. De Leenstra-man. Dat is dus het spultje bij een onderboei. En de regels die daar vesting. Je moet alle keer op elkaar wachten. Ja. Maar dat het hele treintje op elkaar wacht. Het komt eigenlijk weer rond voor een achterblijver die iets verder achterop. Ja. En dat weet je uit ervaring. Hè? Als er voor je een stuk of 3 of jou nest, we kunnen boord lezen, overlap, zoals het Sint-Wurg heet. Weet je dat er op een gegeven moment, al die 3 kennen net knap om die tonnen in te draaien. Dus als je daar vlak achter zit, dan is dat biedt kansen om daar wat mee te doen. En ik ben prachtige mooie manoeuvres daar je voordeel mee helpen kennen. Hier hebben we Blauwhuis en de Top en 12 nog, die eigenlijk hetzelfde hebben. Hè? Die met op elkaar wachten. Top en 12 heeft hier de rug nog maar als eerst om heen te gaan. Blauwhuis moet daarin wachten tot het op het wel aan de wien is. En zo het elke fase zijn speeltje. Ja. Dan is het haast een schierig om te zien hoe vier had we nog van de bovenboei oud binnen. Just die Makkem links in beeld die echt wel een goede vlaag heeft. En just de Redbad die eigenlijk wat draaien wil. Maar daar leidt ik alweer een oorskip. Die draait nou mee. Dus dat lost zichzelf op. Dat is de jonge Jan. Het bakboord gaat verstuurboord. Maar je altijd heel goed in de gaten houden. We zorgen trouwens dat de Grutte Pier alweer bij het bovenste merkteken is. Die draait nu om boeien in een prachtig in beeld. En we zien daar een prachtig gevecht om de 2e en 3e plek. En dan zien we dat de Engelsman het Zwarte Wief inhellen het. Ja, en die is boord aan boord. Dus de Engelsman heeft alle rug voor de wei. Die kan de rust bepalen, leidt erboven. Ze liggen volgens weer bij de stuurboord. Maar de Engelsman is baas op dit stukje. En kan vrij straks de boeienronde. Mits er net in links uit de hoeken komt. Maar dat verwacht ik eigenlijk net. En nu gaan we dus even goed om te onthouden. We gaan nu dus voor de wien. We hebben net het zietboeike. We gaan plat vertlekken. Direct plat vertlekken naar boei 4. Ja. Loertes 3 en misschien al wel gijpen, de eerste of de tweede. En nu is het aasten
Terwijl we hier de Engelsman en het Zwarte Wier als 2 en 3 boven komen jongen. Nou is daar één ding wel heel belangrijk. Dat is dat je verrekte goed opletten. Want het hele aan de Wiense veld komt er dus aan. En je moet er daar verder wien terug in. Dan hebben we nog een aantal volgeringsregels waar we met elkaar aan houden moeten. Ja, het bloeit gewoon backboard stuurboord. Hè? Dus als je backboard verder wien, toch wat stuurboord skippen heen en rammel je. Dan moet je die stuurboord aan de Wiense skippen wieken. En dan we nog 2 skippen op bakboord elkaar komen. Die in de verder wien door aan de wien. Dan is degene die het heeste koers vaart, die het dus voorrang. Dus, in dit geval zou dus aan een heerskop uitwieken moeten voor de redbad die er dus aankomt op bakboord. Klopt. Wat misschien nog wel leuk is om te zien, de wien, we hebben het bij het begin al over gehad, die shift natuurlijk, die gaat van links naar rechts, altijd weer wat heen en weer. Daar kan je positie op bepalen. Verder wien is dat het geval. Dus het kan best haast wezen dat je het zeil op bakboord hebben, maar dat de wien dan draait en dat je daarmee grijpen om dezelfde koers te houden naar de boei, terwijl de wien oors invalt. Met zo min mogelijk meters is een voordeel. Zorg ik dat de wien wat aanloopt, hè? Ja, wien neemt daar. Tot meer aan. We zitten hier beneden in een hakje, jongen. We krijgen de helft net bij, maar we zitten op de beelden worden, loert er mooi naar buiten. Hier is weinig wien in het hakje, maar hier meer. Ja, dit is... Maak hem eens komen op bakboord eraan. Een bakje snel krijgen, misschien dat er nog wat minder vlagen komen. Ja. Daar redden we wel weer op. Ja, dan krijg je. Zwarte wien. Ja, we moesten nu zelf vloeien, hè. Dat is wel... Je hebt erbij. Er komt dus Ulbe Zwager nog tussen. Nou, dat kan krijg mooi ertussen. Daarom is het zo verrekte belangrijk dat je mij elkaar heel goed opletten. Ja. En dat is gewoon, heel belangrijk. We hebben hier even de redbaar draai. Fjouwer. Dat is bij Skrom. En dan hebben we de fut achteraansluitend de redbad van Alfred van de Paul. En dan zal er eerst nog wat meer uit de linkerkant bij komen. Want de meesten komen toch op bakboord bij de eerste ton uit. Dus één keer draaien. En bakboord bij de bovenboei uitkomen, hè? Dat is zo weer dat langwarig aardig naar voren schadel is. Had ik het beeld goed zien. Hier de ST, die komt dus voor de wien wat in de verdrukking. Dan ga je aan de wien moet je de andere kant eigenlijk op. En dan kom je ook nog een keer op stuurbord bij de boei. Nou, dus als de orde skippen in de 40 al aankomt, dan is maar correct de vraag hoe je daar haasten tussen komt. En had je daar tussen komen. Het voordeel wel is, we binnen route 4. Dus er zitten hier en daar wel wat gaten in het veld. Dus de stuurbordklap kan ik ergens wel verdedigen als je aanvallen willen. Alleen nog, ja... Je moet er wel om te wijzen, ja. Je moet er om te wijzen. Nou, dat zou wijzen zijn. Hoe dat uitpakt. Grote Pier, zo we daar, die is inmiddels gijpt. Die vaart... Die is alweer bij de benedenboeit. Ja. Je gaat alweer aan mijn benedenboei. Ja. De gijpt nou ik. Zo weer Blauwe Huis, die had toch ik... dat begint inderdaad te waaien. Ja. De eerste knikjes op de schoot hebben we al gehad. Ja, mooi. Dus dat verderwiense rakje is ik relatief kort. Hè? Dat is ik goed inschatten. Sjen, hoe je er met elkaar uit komen kennen. Dat ik alweer even wat raast en schreeuwt. Jij er bij, hè? Ja, jij erbij. Jij erbij. Ging het aardig in, hè? Ja, Blauwe Huis had een dikke snitter te pakken. Ja. Dan hebben we toch, wat we krikken kon zijn. We moesten even wachten, maar de mooie zachte stem van Ulbe Zwager hier we bij. Ja. Ja, dan neemt het wietje toch aardig ta. Het een dikke doek in de kop. Hier, ik weet dat het er al ziet. Maar... Sander Meter, maar de takkomst. Ja, je kan ook zeggen hè, dat de wind toch best wel een beetje vlagerig is. Oftewel, degene die de keuzes voor een orenvak maken, hè, toch wel verstandig. Ja. Want als je dat lichter waar, dan heb je lichter doek. Maar de profiel ben ik weer roos. Dus je moet eigenlijk zeggen dat je wel oudjager bent op de omstandigheden die er binnen. In de track and trace moet je zien dat, had we me even steen leren kennen, dat de Engelsman een hegere lijn heeft, hè, ten opzichte van de Grote Pier. En het Zwarte Wier eigenlijk ik. Dus dat de Grote Pier, wat. Ze zullen alle gaan aan de wien, oerstuurboord. Alleen de Cassien, dat de Engelsman en het Zwarte Wier een hegere lijn aanhouden. Dus die hebben of de wien daar wat beter gaan.
Of ze varen gewoon wat heger en ze kennen wat heger aan de windzielen. Maar ik krijg even de vraag, alleen dan kom je dus als grote pier zijn er wel wat leger uit. En dan is het maar weer even zien hoe je er uiteindelijk met elkaar op uitkomen. Om weer richting die boei te gaan. En dan is het toch wel grappig om te zien te zien hoe dat die omstandigheden toch wel aardig uitkomen. Hè? Dat we in een beetje... Ja. En dan bouwt er dus alleen nog maar meer op. En we zien het nog steeds gebeuren op track and trace. Dat de nummers 2 en 3 aanzienlijk heger varen aan de grote pier. Dus dat kan aanzien interessant worden als ze bij me kunnen komen. Wat er het resultaat van is. Ik denk dat de grote pier nog wel redelijk voorleidt. Ja, alle vakken aan de buitenkant met de loer erin. Dus de zeilen zo breed mogelijk uit. Nou ja, dat is gewoon verder wien wordt oppervlakte zo groot mogelijk meidje. Die is zo wat nog mooier in beeld. Daarachter show ik even tussen tot de grote pier, daar werd ook backboard leidt. En die gaat dan wel weer ver. Die 2 jongens verder aan Heerskaplanks en het Zwarte Wief. Dus die heeft wel wat afstand verlenen, nevens mij, maar gaat hem wel vertellen. De meeste jongens, meidjes die klappen oude stuurboord in de hoeken. Ik om zo vrij mogelijk te bloeien van de verderwindse skippen. En het is eigenlijk wel steeds geweest dat die stuurboordklap eigenlijk wat de gunstigste is. Dat show je dus in rakken die steeds weer omkomen, dat op een gegeven moment de gunstige klappen wordt zichtbaar binnen. En het zijn lietse rakjes, hè? Dat zit in een vakklapper hier. Dat zijn maar lietse rakjes. Ja. Dat is grote pier hier. Alle romte, die kennen het skip gewoon de gang aan. Je hoeft net met elkaar in de wel, je hoeft net te kniepen. Die kennen gewoon de gang aan en die, ja, nogmaals, als ze dat ding een goeie doen, dan showen die in principe net weg. En die wil dus, die raken eigenlijk zo kort mogelijk bezielen, maar wel op gang zielen. Dat iedereen die met elkaar in duel is. Nou, dat zie je hier heel mooi, hè? Hier het mooiste. Deze houden eigenlijk er alle keer op. En het zit eigenlijk alle keer aan elkaar kleeft. En er zijn maar weinig winnaars in dat peloton. Oftewel, die nummers 1, 2 en 3, nou, die fietsen bij het peloton bij. En die zijn eigenlijk wel los van de rest. Maar zoals jij nou denk ik gebeurt. We hebben nou deels in beeld, de regie, die kent de eerste 3. Misschien kunnen we dat even oppakken, de droombeeld. Ja, prachtig hier, dat bedoel ik, schitterend in beeld gebracht. Dan show je hem gewoon alle 3 aan de vaart heel strak naar de tonnen. Die gaat net 1,4 meter omheen. Je kan ik zeggen dat hij er een beetje onder leidt, maar die vaart net 1,4 meter. Nou, dat is natuurlijk ook de kunst. Je wil zo min mogelijk meters oud lezen, maar ze vallen ook in de goede richting. Dus dan ben je wat jeder, waar je wijzen willen. Ze gaan over om eerst de boei heen. Oftewel, dan pakken we nou de lus weer naar boei 3 daar. En dit is mooi op die track and trace, mooi te zien. Hè? We zitten eigenlijk het lusken van hoe wij iedereen zielt. Ja, dat wordt eigenlijk steeds grutter en er zit steeds meer bij elkaar in. En dat komt haast natuurlijk bijvoorbeeld bij wij als die driehoek varen moest. Dan verspreidt het zich weer wat meer, want op een gegeven moment komt het op een bepaald punt gewoon bij elkaar in de baan uit. Hier mooi overzicht van de voorste treien, die toch nog wel redelijk mooi bij elkaar in de buurt zitten. Zowel dat de Engelsman redelijk op een kont van de grote pier zit. En dat zwarte wier van heel iets gotje het. Goed, dat kan daarnaast en ik zou maar weer bijwijzen dat je een kreeg aan de rak varen. Maar ik geloof dat het got daarachter toch wel aardig groeit is. En dan is het eerst weer even dus de zietboei richting het warp. Haasten romwien weer naar de onderboei. En dan is het toch voor een klassement. Hè, want nogmaals, we zielen haasten het klassement. We hebben morgen bepaald, of in ieder geval de einduitslag daarvan. We beginnen nou eerst een kwalificatiepot zielen, 2 potten. Dus is het zaak om in de Goldfleet te komen. En als je met een zo'n en nachtste plak morgen in de Goldfleet komen en met je winnen mooie wedstrijd, dan ben je kampioen, hè? Kampioen van het evenement. Ja. Goed om te weten. Oftewel de punten vervallen in een lengteklassementen, waar we hem net al te volle mee vermoeien, maar dan ben ik een lengteklassementen, daar bloeien de uitslagen van deze zieltewedstrijd. Waar wij mijn naam, Krekkers Agen vanmorgen leven uitlei. Maar gold en zilver beginnen met 0, hè? Gold en zilver is gewoon 1 wedstrijd morgen een beetje
En morgen de Goldfleet, morgen een beetje Zilverfleet afkrijgen zo ken ik heel zo goed wijzen. Dus het is net alleen nog Juwet, maar morgen denk ik nog spektakel en uiteindelijk worden daar in Parijs worden de prijzen pas verdeeld. Nou ja, dan heb je een mooi schouwspul en het is alleen mooi dat er Wien is. Dit zijn de mooie plaatsjes. Prachtig. De natuur op achtergrond en toch een heel creërs windje, hè, want het zielt er aardig terug in. Een beetje helling in het schip, maar ik heb hem al. Je hoeft net te knikken en te vieren. Het is... Ik heb maximaal rendement uit de schiphelje. Ja. Je kan op druk varen, zoals wij dat dan nemen, dus de schoten kennen aan. Nou, je ziet al, je benadert er Bas Krom straks de eerste boei. Nou, het peloton zit er mooi achter. Dus het is verdeeld. Ja, en het is een groot gat. Hè? Eerste treien en de rest. Volgens mij is Makkem als vierde om een boeigung, als ik het goede schoen heb. Die heeft wel weer een mooi gatje met de restlijn. Hier zullen we een mooi bakboord stuurboord haasten. Misschien aankomen. De uit en thuis en even rugs in beeld koek. Ze gaan het wie dat wie. Dus je bloeit eigenlijk altijd met elkaar in de slag. En wij uitkomen. Wij het beste elkaar treffen. Misschien even een beetje gebruikmaatje van de regels. Dat je op een juist punt met elkaar uitkomen. Ik ben alle facetten die mij spelen. Je zeer en ik even tussendoor dat het verschil tussen nummer 1 en 2 net zo heel corrupt meer is. Nee. Gewoon eerst rint in op de Grote Pier. En het is nog net uit in. Dus die het ze krijgt mij dat er meer hichten hier. Ze krijgt dat er dichterbij kwam is. In die slag het er meer hichten gaan. En met die hichten had er dus de Grote Pier net direct pakken kent. Alleen nog het wel het Godliedse meidje kent. Omdat ik gewoon minder meter zielt had. Sorry, Sander Meter over meter sprutsen. Sander Meter deed ik prachtig kriepen. Hoe het bakboord leidt onder een paar skippen. Maar komt er even goed onderuit. Doet het keurig. Vaart gewoon krap naar de tonnen. En het logo van de snekenpaan achter in beeld. Ja, voor de zwaan. Dus ik ga knip even naar de SKS staan. Dus dat gaat helemaal geweldig. Het gaat hier zelf in de studio ook geweldig, want je komt een beetje pataten en een satéetje. Hoe moeten we dat nog heel Jens haasten? We praten gewoon aan elkaar. Hey, dankjewel Hagen, super. Maar het is, jongens, het is prachtig wat we zien. We worden er enthousiast van. We krijgen er zelf ook weer zin aan. Prachtige beelden. En het is mooi in beeld, hè? Alles, uit alle hoeken. Ik denk dat de meesten die dit volgen, ik hoop dat we haast leuke reacties krijgen, dat het mooi in beeld gebracht is en dat mensen hier enthousiast van worden, want wij worden het zeker. Prachtig. Het is, ik denk dat we binnen hoe lang ben we aan het varen, Jens? Jaloeken. Nou, dan zitten ze een beetje op de helft. Streeftijd is een oeren. Dus het gaat vrij rap, hè? Dat we een relatief liets baantje hebben. Ja. Nou ja, maar dat streeftijd is ik een oeren, dus in wezen is het peloton er wel mooi bij me kunnen zijn. Je ik kennen bij de boventonnen. Op de meeste volver hoe bakboord. Je hebt de vrouwen Jantje, nou, die krijgt nog wat aansluiting bij Langwaard. Zit net helemaal voorin, maar kleer. Ze hebben een paar dingetjes meemaken, dus die zullen hun eigen verhaal hebben. Zoals al die skippen natuurlijk een eigen verhaal hebben. In de tweede helft, in de kroeg. Iedereen heeft natuurlijk zijn eigen belevenis. Wat ik zo prachtig is aan de zielsport. Jo ervaart het zus, Dore ervaart het zo. Vrouw Jantje komt dan bij een opsnitter om het ton in. Opschitter, hè? Ja, op snitter, zit ik al even, hè? Maar de kerstelijke schittermeisje. Goeie, om even te vermelden dat bij de IFK's mij ze de boei net rijtje. Mij niks. Nee, dat klopt. De SK's mij het wol, dus als je een opschitter meidje. Snitter, hè? Nee, schitter, ja. Meidje, dan is het wel echt zaak dat het mij ding geek en mij welk deel van het schip ik echt helemaal vrij bloeist van de tonnen. En dat... Ja, alle delen van het schip jij erbij, dus in mij niks. In dit geval mij de ton krijtje. En dat is weer het verschil met de Jenne en de Woordenclub. De Koe. Mark de Koe. Dan zullen we Remy de Boer met de eenvoud. En die kennis trekt voor het blauwe huis langs. En dan komt achter in beeld... Grote Pieren weer aan, hè? Pieren weer aan. En zo zie je dus inderdaad dat je qua routes... Dit is nog mooier in beeld. Alles is vult.
Alle skippen liggen in een vrouw of in een rughoekje. En dan komt er eigenlijk, ik werd een extra dimensie bij voor de voorste jongens. Die rennen daarachter Blue zien. Nou, daar heb je altijd wel eens wat les van. Dus in die zin is dat ik werd een extra verzet om daar op een goede manier op te anticiperen. En daar je tactisch voordeel weer mee te doen. Nou is het verschil dus wel, en misschien ik wil het naar Schiergaasten, dat de Grote Pier dus de lus weer ingeeft. Dus voor de wien. En de rest, die moet dus een rondwienstik nog varen. Dus die moet heel wien. En die vaart wat om. Nou ken het Aasten en ik ben wel benieuwd wat het wedstrijdcomité daarmee dwang giet. Want ik kan me net voorstellen dat het een route letter nog zo is. Terwijl we hier joggen dat... dus even jongens. De Engelsman onder de Grote Pier leidt. Stel dat ze de boei heljen en daar ga je het gemak van uit. Dan leidt de Engelsman binnenkant bij de tonnen en hij dus het eerste rucht. Dit is prachtig om te zien wat hieruit komt. Volgens de track and race is ze redelijk koersboei. Als de camera misschien iets naar rechts gaat, dan was het misschien een tonsjal. Ik denk dat Arne de Wien de correct nog verlangs krijgt. Want ze lezen wel een beetje uit elkaar. En hij rent nou ook weer. Ja, dat is al bij de boei. Ja, dat is Arne Heerskop op nummer 1. Dat is prachtig. Zoals de aan het helm houdt loeken, want nu is het zaak om zo gauw mogelijk, omdat je helemaal verder wien moet. Ze moeten helemaal links gauw mogelijk helemaal del sturen. Dus dan gaat... Wat nou ook wel interessant is, Jens. Hoe vier zit nummer 2 erachter? Hè? Want ze nemen een hele romme bocht. Ja, en kan nummer 3 ertussen komen misschien. Maar die hebben we nog net in beeld. Net in de peiling. Maar het eerste plekje, dat is prachtig spannend. Man, meid er een mooi spektakel van. En dan zorgen we even naar hoe mooi dit in beeld gebracht wordt. En wat wil zijn, hè? Als je fut binnen met de eerste groep, dan heb je nou staan. En dan is het alleen nog zaak om het mij elkaar nog te vechten. Nou ja, hier is de Aasten begint dus linksom. Ja. Goed om te vermelden dat in dit geval de Engelsman dus aan de goede kant leidt van de tonnen. En dus de ruchten het om als eerste om die tonnen te gaan ten opzichte van de Grote Pier. Het is heel belangrijk om die positie te kiezen, nou al. Ja. Hoe het Aasten, en terwijl hier het Zwarte Wief in beeld komt, die leidt er toch ietsje te vier oud, denk ik, om daar nog wat met te kennen. Nee, het is kijk wat zei Jens. Het is al nou wat te bepalen voor de Arne en de man om binnenkant boei te pakken. Dat wil zeggen dat je er dichtst bij de boei uitkomt ten opzichte van je zinstander. Dan heb je ook te bepalen en dan moet in dit geval de Grote Pier met op die wachtje, die moet die eik vergingen litten. Dus tactisch beschouwen het Arne Heerskop, die het alle touwtjes in hand. En de macht, hè? Ja. Wat nog wel kennis zoe is dat het Zwarte Wief, de Wien komt van achteren, het Zwarte Wief komt ik van achteren. Dus wat nog wel kennis zoe is dat die Aasten maar wat meer Wien daar dan nog wel wat naar Tros schoot. Want die zielt eigenlijk als een gedienstje achter deze beide man aan. Ja. Of dat hij gijpt, hè? Dat ken ik. Als die Vertoe Stuurboot gijpt en die komt weer waarom op backboard. Zoals Bouke Kupers al die zei vroeger. Je moet er gelukkig een kans aan. Als je erachteraan vaart, kom je waarschijnlijk net al te dichterbij. Kan je fut gijpen, dan jou je gelukkig een kans. Je hebt op de track and trace mooi, hè? De Eeltje Baas gaat nou bakboord richting de tonnen. En dan is het toch wel een heel groot gat, hè? Dan show je het echt in lijn met elkaar. De verwisseling, de redbad, de jonge Jan, de wagen. Alle keer stuurboord, hè? Alle keer naar de wal. Er winnen een aantal. En de Utentuus. Utentuus die doet een die aanval. Die heeft een tussenklapje die in. Ja. Dus die komt in uit het midden van de Maarwei. Maar dan zullen we dus Makkemaas als nummer 4 boven komen. De Utentuus op stuurboord. Ja. Dus even de volgorde tot nota, eventjes samenvattend. We hebben de Engelsman op 1, de Grote Pier op 2, het Zwarte Wief nog op 3 en Makkem als 4e. En dan zal de verwisseling als nummer 4 komen. En zo bloeit die kopgroep hier mooi in beeld. Zielend, zo bloeit die kopgroep toch wel redelijk intact. En dan is de vraag hoe de Utentuus daar uit de midden eventueel nog terugkomen kan. Ja, het is nieuwsgierig. Azen verder wie en ik, hoe het nou Azen rint. Want je krijgt nou als kopgroep Azen Annewien, lest van de nummer lesten van het achterrein. En dat is
dat is wel belangrijk dat je daarnaast een goede rekening mee houdt. Want je hebt wel met elkaar te maken. Het is alsof Max Verstappen de laatste inhelpt. Hier heb ik geen lichtsignaal. Dat je zegt, jongen, ga er maar voorbij. Iedereen bloeit zijn eigen wedstrijd varen. Dus je moet er de regeltjes bloeien zodat ze binnen. Alleen je hebt wel maar achterbloeien te maken. Nou, dan is het maar krijg even de vraag hoe je daar tussen troskarrel je. Zo langzamerhand show ik dat die uit en thuis weer bij de stuur op de backboard skippen in beeld komt. Dus dat is, die kennen we zelf eens even zien hoe vier dat er daarmee op zitten is. En hier show we naar het gevecht en de kop. De loerte gaat eruit en ze gaan gijpen en daar show ik al de oren, hè, want die komen uit die luswei, de driehoekwei. En daar werd het natuurlijk druk daar bij boei 5. Nou, deze binnenhuizen wel vertrokken. Hoop ik voor die oren, jongens. Nou, dan komt straks de kop. Daar komen de eerste 2 daar rugs in beeld straks. Nou, hier hebben we nog even het middenveld. Uit en thuis sluit aan bij de... Help me even, Jens. Wie dit ik weer? Ja, dit worden. In elk geval... ja, we zullen zien, jongens, hoe de kophaasten bij de tonnen komt. Want die binnen de haast. En dan wordt het nieuwsgierig. En dan denk ik aasten dat ze haast naar het laatste cruiseact daar gaan. Oh, dat is lieke nieuwsgierig haast, hè? Ja. Wanneer komt de finish erin? Want je wil aasten, ik net dat alles helemaal als een hoop trommeken rint. Dus daar zit voor het wedstrijdcomité ik wel weer een leuke uitdaging in. We zitten inmiddels op bijna 3 kwartier zielen. Ja, en hier zullen we even de boventonnen. De boei nummer 1. Met de Ute thuis die een tussenklap maken heeft. Ik denk dat het dat super wat oplevert heeft. Het in ieder geval 2 keer de vrije klap aan. En komt nog correct ver Ulbe om een tonnen heen. Maar zo binnenkort niet mooi zichtbaar, hè? Ja. De verwisseling daarvoor en de redbad er nog voor. Ja, en daarna show je gewoon een groot verschil. En dan om de boeien is ik wel nieuwsgierig. Want bij boei 5, daar show ik dat de koe als achterbloeier toch een bepaalde rol even hier in de kop van het klassement. Ja, snap ik. En hier hebben we het gelijk. En dit is een mooi shot om even te pakken. Just achter de grote pier, just de P van Mark de Koe. Een achterbloeier in het veld. En rugs daarvan krijg ik onder het zeiltrog, daar zit de Engelsman. Die zit eigenlijk opsluiten bij Mark de Koe. Dus die komt als buitenste bij Mark de Koe om de boei. Dus is eigenlijk veroordeeld dat sowieso daar de stuurbotsklap in. Grote pier is dus nog wel vrij, het dus geen lest. Is dus wel vrij en die heeft er verkozen om dadelijk eigenlijk hoe start te gaan. Dat show je dus dat de achterbloeiers toch een bepaalde rol hebben. In dit geval in de kop van het klassement. Dat is jammer. Aan de andere kant is het zo het is. En daar heb je maar mee te dealen. En je moet er, als je de les van krijgt, hij het net altijd goed inschatten zelf. Nee, dat bedoel ik eigenlijk te zeggen. Nee, je moet er daarbij omgaan. En de situatie... Zwarte wier is al draait naar een bakboord. Ja. De situatie is net nee, dus je weet dat dat erin komt. Nou, de man heeft een mooie vrije wien. En die kennen voluit op snelheid. Gewoon Gosjaan. En in dit geval aanvallen. Dat is nieuwsgierig, hè? Stuurboord naar de Walta. Grote pier, gaat bakboord de Marien. Prachtig om te zien van boven. En dan is het aasen. Gewoon zien hoe komen ze uit bij de eerste tonnen. Het hoeft net iets onvoordelig te wijzen. Hè? Stel nou dat die klap waar de Engelsman in zit het voordeligst is. Ja, dan hoeft het net eens een probleem te wijzen. Dan is het inderdaad, mooi, de Engelsman is dus al voorbij. Ja, dus is wij vrij in zijn eigen keuze. Stel dat het wel de goede klap is, waar erin geert. Dan is het wel logisch dat ze wel grote pier als zwarte wier zei, jongens, Dogies daarin. Het zal ik aasten op zijn einde erin. Us gaat naar groep. Achter Us is redelijk groot, dus we kennen wel wat weertje. Ja, dat zijn de keuzes die ze nemen moest. Maar stel dat de Engelsman de goede klap ingeert, dan maakt ze hier aasten en kan God voor het eerste plak. En nog een aspect, de grote pier, die komt nog al wat skipmachine aasten als de oerstuurboot leidt. Dan komt er dat hele bosje nog zien wat om die lus heen moet. Hij draait nou in, dan je hem het in beeld voor het dadelijks. Hij moet nou aasten oerstuurboot tussen alle skippen die bakboord lezen
in de lus is tactisch net een voordeel, ik zou zeggen. Dus ik verwacht je, hij had hem daar ik net heel best. Dus ik denk, dat is mijn gevoel, dat Arne Heerschop hier de slag maakt voor deze wedstrijd. Is er die waren dan voorspellingen? Ik geef me, ik doe een gok. Ja, ja. Nou, oh ja. En dat hoor je dan, kan je daarop uitrekenen. Dat is wel even een cruisehaken. En wel mooi om te zien dat het de aanval kiest. Hè? Maar we zullen haast. En dat ken ik, hè. Ik bedoel, ze ben met 12 treien, met plakken 12 en treien ben ik een eindje fut. Dus ze hebben daarin de rond ik. Het is nieuwsgierig om alleen nog te zien hoe de Engelsman uit die kant wij komt. Ja, die hebben we net in beeld gehad. Die binnen inmiddels alweer op een bakboord, zorg ik op track and trace. Hier de ST, bij de bovenboei. Het je toch wel aardig wien, dus er komt bij die bovenboei wel weer naar je wien aan. Hè. Het liep het bij de Grote Piers, dan krijg ik even dat er net heel volle wien mis doen. Maar dat ik zo goed deze man om mijn bovenboei gaan, dan stiet het toch wel weer een koelte. Dus dan krijg ik even wie daar als eerst die wien uit die hoeken pakt. Is dat dan de kant van de Grote Pier? Of is het toch uiteindelijk de kant van de Engelsman waarbij uiteindelijk die kant de beste feest is? Het is wel nieuwsgierig om het eventjes om het even te volgen. Hier is het droombeeld heel mooi. Rugzijnbeeld komt dus de Engelsman en links, of in het midden van het beeld met het goeie is een Grote Pier stuurboord. Dan eerder net uiteraard Engelsman en dan krijgt de Grote Pier krijgt een rare schifting in. Die krijgt hem op een kop. Het is mooi Sjen, het skip wordt in onbalans, dus die krijgt hem minder. Dat zou betekenen dat de Engelsman op bakboord de wien nog wat beter. En dit is een prachtig shot. De shot echt de wien van boven komen. De Engelsman in een klimmende lijn zitten. En de Grote Pier eigenlijk in een vallende lijn zitten. Dus het verschil, inclusief draai die de Grote Pier nog meisje moet, zal eigenlijk nog wel wat groter worden. Oftewel aanval op zich wel logisch te verklaren. Qua uitkomst, zo we rugs in beeld dekken, maak hem ik al aan. Hè? Die is dezelfde ingang. En hij had les van de jongen. En hij had les van Mark de Koe. Dus hij moet er eigenlijk achterlangs varen. En dan kan het maar zo wijzen dat de makkemersaasten daar misschien nog wel een beetje van profiteren qua aansluiting. Want achter de Grote Pier moet uit die hoeken ik nog het zwarte wier. Hij draait al in, hè? Hij draait al in. Ja. Dus eigenlijk, samenvattend, het de Grote Pier kozen voor de aanval. Dank voor de moeite. Wolle zwaar te verdedigen. Alleen hij is zat van skip machine kwam en de klap weer dusdanig net beter dat er derde voordeeltje uit helle het. Maar nogmaals, prachtig om te zien, prachtig in beeld bracht. En dit is wat Ziel mooi maakt. Heel mooi. Maar uiteindelijk qua meters wel, maar qua plak uiteindelijk ik niks verlijn. Liek het alleen nog even zien waar bij het zwarte wierwaas nu komt. Maar hier de Grote Pier mooi in beeld, in volle naad. Mooi de wienen waarin. Belangrijk dat je nij en draai, fut de boel weer op gang. Traapje kennen. En zo gauw mogelijk zien dat je weer naar die boei komt. Nu komt voor hun natuurlijk het makkelijkste deel van de route weer even. Dat is gewoon rondwien achter elkaar aan. Hoeven geen loert in, hoeven net te kijken. Dus die gaan in principe de makkelijke fase waarin je op snelheid geen plakken verliezen zullen. En je zorgt dat ze een knik in de scoort heeft op die bovenwietse tonnen oud komen. Dus ze kennen hem, ik zou het berennen, maken hem komen iets leger bij. Die zal wel net rijden, denk ik. Ja. Het zwarte wier nog net shoeën heeft. Nee. Dus dan hebben we in die zin weer even een nieuwe verschouwing in de staan. En dat is toch wel heel leuk om dan toch te zien dat je in zulke korte wedstrijden toch ook wat verschouwingen hebt. Dus dan hebben we de Engelsman op 1. Dan heb ik de Pier nog op 2. Vol wat verlijn. Zullen we even zien of we dat nog... want daar is Zwarte Wief. Zwarte Wief komt daarachter inderdaad nog in beeld iets aan de wien. Die had hem helemaal net... Die had hem net goed, dus ik maak hem... Op treien. Nee, treien. En waarschijnlijk dan Zwarte Wief naar Fjouwer. Hier zullen we dat er even heel weinig wien is, hè, voor de wien. Dus die hebben wel leid van de schip achter hun. Hier mooi in beeld. Engelsman dus helemaal aan de linkerkant. Hè, die gaat alweer naar boeitreien. Grote Pier komt daar achteraan. Dan hebben we de Eeltje Baas uit Makkem die naar treien gaat. Het zwarte wier met dan nog aan één wijk komen. Ja. Maar de Schuster gaat eigenlijk nog steeds weer grutter. Grutter en grutter, ja. De verwisseling helemaal rugs in beeld. Op de track and trace mooi te zien. Die draait no pas in.
Ja. Dus die gaten werden eigenlijk alleen maar grutter. En dan hebben we daarachter weer het hele middenveld. Dus dat is leuk om te zien. Maar ik wil weer opvallend dat het toch in een liedzoek ziel Sanna en Uitmaker rond dat je dus in mijn baan zit. Maar dat is ook wel logisch. Wat wel zijn, hè? Het begin van de wedstrijd is, ik denk 50% van de einduitslag al bepaald. Hè? Dus de start en de eerste route, eerste boei. Nou, dan binnen de grootste klap al uitdeeld. En zoals we kent, dan heb je nog wat wisseling bij de nummers 1 en 2. Maar die eerste 3, 4, 5, die bloeien wel voorin. Ja. En die hele romte. En dan show je daarna het peloton. Achter de verwisseling, daar heb je echt het peloton. Nou, Jo van de Sienervader, hoe stuurboord. Er binnen Peer, die gokken van de drukke klap naar de worden skippen daar. Die vaak dan ik net helemaal goed uitpakt. En ik een keer extra reed. Dus ja, op een gegeven moment binnen klappen wel een beetje bepaald. En wordt het zaakje Upingen direct. We hebben het al doorheen. En dat is even het beeld waar we nou naar joggen. Dan is er op een gegeven moment qua duels in een wedstrijd. Ja, daar kom je ik net echt heel vier mee bij elkaar. Hè. Dat is in die zin is het dan wel vergelijkbaar met... Het gaat wat minder hut misschien, maar de Formule 1, dat het op een gegeven moment Utrecht is, ja, dan zit er nog wel eens wat in. Ja. In principe probeert iedereen zijn eigen plakje te behouden en waar het kan aan te vallen. Nou ja, goed, dat is maar krek even hoe het gaat. Ja, en wij denken dat de Engelsman, denk ik, alweer om het tonen heen is. Dus die zal wel weer op wij wijzen naar boei 4 daar. Scott ik zei 1 en dan... ja, dan had hij natuurlijk alle rondte. En we zullen zien hoe het volgende cruiseak dan werden wat oplevering giet. In de rondwinsterakken is het net zo spannend, vooral die lust net. Maar in cruiseak, zoals we krek zeggen, dan worden de verschillen maken. Ja, jonge Jan, mooi beeld. Wij zorgen dat hier een mooi shot. Je show je aan de heerskop naar de boei Ingenta. En dan zullen we haast zien waar de finish leidt. Want ik schat haast in dat die finish er haast in hebben. En dan zullen we zien hoe ze dat aanvliegen. Maar die is al redelijk wat dicht bij het boeike. Het kan best wezen dat ze hem Jirik Aukatje zo kennen. Dus dat we even nou watje hoe dit in zijn werk gaat. Ja, de Engelsmannen we hebben de boei, hebben de onderboei. Dus die gaat als eerste daar omheen. Op wij het cruiserak weer in en zo top en 12 dan nog, die zit nog in de orenroute nog. Ja. Het is juist dat je alle rond hebben, een mooi shot van boven, dat je wordt die boei zo maximaal mogelijk afsnijden aan de orenkant. Het hoeft alle keer ik net helemaal op haar staan naar het rond. Maar je wil eigenlijk de meters net futje aan. Nee, en onderhel je, zoals wij dat dan nemen. Dus dat je op het moment van dat je bij de boei binnen de bovenbolder, de loefbolder, het sjen, dat je eigen diep in de boei aan parkeren. Dat is natuurlijk de minste meters. En al je alle rond te hebben, kijk ik hetzelfde in mijn niet. Vies net? Ja, helemaal eens. Dan heb je weer een paar meter. En ja, we zullen zien. Het is een mooi gezicht, jongens. Hoe meer winnen komt, hoe mooier dat zijn plaats uiteindelijk ik varen giet. Het inzielen van de orenklasses op achtergrond. Ja, de grote geert. Ja. En je de grote pier om de benedenboei. Dus daar zit toch wel een aardig gat zit tussen kom, tussen de Engelsman en de grote geert. Dus en nou is natuurlijk dus alweer redelijk 4 achter. Nou is natuurlijk naar Scherregens wat giet de grote pier doen. Die heeft ze krek voor de aanval kozen. Nou, weeg je dat nog een keer? Ik durf eigenlijk wel te zeggen dat hij dat voorspelling? Ik durf eigenlijk wel zeggen dat hij dat net nog een keer doet, want het heeft hem net echt wat opleveren. Nee. Het kan wezen dat er let op de makkemers. Dat er haast een mei giet. Maar dat komt natuurlijk in een nieuwe fase. Die had natuurlijk ze krijgen aanvallen wel op Ingen. Nou wordt ik met hem misschien verdedigen op nummer 3. En dat is nieuwsgierig op de scherm. Ik denk dat Arne Heerschap het verzissen. Die fietst hem naar de wal. Daar hier stuurboord. Er komt daar een windje aan. Nou, die kan het alle rustig beschermen. De Leenstraman uit de Gasmer.
Uit een tuzer achter de show hier Sander Meter met het logo van de Snekenpan die hem nog veel Gerrit de Vries draait. Dat is ja, lightvol. Nou, dat hier kent heel veel letten met, maar van mij ken het. En dan Jerk en Toeter. De Jerk zijn. Maar we hier de schakel nog oestjerboord. Maar dat redt zich wel. Die zal achter Gerrit de Vries aansluiten met. Of komt hij nog bij Langwaar in de buurt? Het is wel even eens keer om daar nog misschien even bij te bloemen. Langwaar die boei redelijk oerzielt. Het wel wat oer. Maar hij gooit er maar al tussen hier. Jelle los. Dus op stuurboord bij een bovenboei aankomende. Moet net altijd min te wijzen. Maar de heeft het wel voor het kiezen hoe het eraan komt. En draait dus redelijk krap daar nog in. En dat is wel Langwaar aan de linkerkant. Maar dat afstand weer groot genoeg. Die komt er op bakboord aan beroezen. Daar komt Anneke weer aan. Ik denk eigenlijk dat ze nou naar de finish daar zielen. Ik neem aan dat de Alcott erin zit. Zo het net? Ik heb hem nog net zien. We hebben nog net zien. Maar het zou samen kennen. Wij weten niks meer dan Jim joggen. Dan zo haasten of een beetje naar rust gaan. Maar het alle willen, hè? Alle ronde. Ja. Knik op een schoot, zowat. Dus het hem ik weer mooi een beetje oerzield. Oftewel, aanschreven. Ja. Die het van niemand les. Het er toch een, op de achtergrond show de Makkemers. Het er toch een mooi godmeidje kent. Ja, dat is toch knap, joh, als debutant. Mooi shot, jongens, hè, dit. Ja, en ik denk toch, Jens, wat leidt dat? Ik denk dat dat de finish is. Misschien wel, hè? Ja, er leidt een... Op dus gelijk heeft, ik heb een hap gieten. Nee. Nee, maar dit, weet je dat ik hem van beelden bescherm, maar de finish leidt erin. De Alcott-vlaggen hing het. En ze hebben een prachtig mooi vlaggen erin, wat we net in beeld hebben. Dat komt zo weg, denk ik, voor de jongens van de regie. De finish is aanstaande. Ja, hier hebben we hem. En daar gaat... daar leidt het. Is je eerste wedstrijd, hè? Als nije skipper. Ja. Dat is dan wel heel knap, hè? Dat je die fut... Wie er al? Dat je die fut als winnend... Prachtig. Schitterend. De hand gaat al omheen. Toeter is geweest. Alles goed. Goed, en dan zal we zien... ja, dan zal we zien hoe het bij de nummers 2 en 3 komen. Hè. Het de Grote Pier, heeft hij nog les van de jongens uit Makkum. Doen die nog een aanval? Wat zal het zo zijn? Ik denk haast dat ze de klap naar de wal dingen hebben. En dan moeten we daar eens een beschermen. En dan wordt het nog een spannend stukje. Nou, de eerste, ja. Even zien, jongens. Hier komen de nummers. Dit is nog een achterbloeier. De TNT. Hier hebben we de Grote Pier. Die komt als tweede door de finish. Ja, hier hebben we de toeter. Grote Pier, geweldig. Roosgeurius als tweede finished. Dan hebben we daar nog een achterbloeier. Mark de Koe. Mijn protestvlaggen, by the way. En dan zal het elk moment, zo de Makkemers, ik van u de linkerhoek in beeld komen. En dan hebben we haasten de eerste treien hebben Haam. Zoals je misschien kennen, hè, voorin is het in de rondte. En hier komen de Makkemers aan, met Bas Krom op de achtergrond. Dus die hebben alle rondte om de bronzen plakken binnen te helpen. Keurig zielt ik, mooi naar voren zielt. Prachtige wedstrijd. Mooi begin van het seizoen. Keurig. Ja, hier hebben we de toeter. Het jet altijd zo dat je even een hand opsteken als dank naar de commissie daar. En dat is een blijk van waardering. Die mensen nemen dan altijd van je kleer en dat is net meer dan terecht. Even een handje omheen. Dit is Remy, die met nog een eindje. De eenvoud.
Nou, dan verwacht ik zo aanstaan dat de verwisseling... Oh nee, we hebben natuurlijk het Zwarte Wief nog. Dat is het nummer 4. Keurig zielt. Goed debuut maken. Mooi in beeld, het logo. Prachtig. Die houdt een goed gevoel voor de bemanning. De eerste potjes zijn mooi bij. Heel mooi succes. Prachtig dier, jongens. Keurig 4e plekje. En dan maakt ze weer langzaam op voor de laatste met de eerste 4. Om het samen te zien. Het 4e plekje. En je ziet nog steeds dat de achterbloeiers toch in paardbol zit. Dat is maar van de kopgroep. Maar nogmaals, dat is een feit. Nou, we sluiten het hier langzaam nog even aan. Terwijl Bas Krom hoe stuurboord aankomt zorgen. Dit weer de eerste fjouwer. En zo eerst. En dat weer de eerste wedstrijd hier op de Langwaardewiel van 2 groepen, groep 1 en groep 2. De eerste die binnen over de finish en naast mij staat Jens Jongsma die het wedstrijdverslag verzwaardig heeft. Te germen in heid. Ja, nu is het heel gauw de container komen, nou is die hier al. Wat voor wedstrijd weer dit? Dit weer eerst wachtje. En op een gegeven moment toch wel grappig om te zien dat er toch wel een aardige bries komt. Ja, dan heb je een prachtige zielerij. Het mooie is dat je in een redelijk compacte rak met elkaar zielen. Dus het bloeit dicht bij elkaar, maar ik ben net. Ja, het rint naar nu bekomen, maar het veld bloeit compact. En dat is wel mooi. Ja, prachtig. Waar voel je erop? Ja, nou, ik heb het denk ik net om minnen. Ik denk dat Arne en zijn bemanning mijn Engelsman wel opvalt. Je als eerste schipper je eerste pot zou varen kennen. Dat is, en het aanvallend zielt, het mooie slagen, meidje kent, is ik mooi naar voren skarrelen. Ja, prachtig. Dus hij ging wel strijden over de startlijnen. Ja. Hoe had hij deze onval ik koest het mooi zien. Hij wil op een gegeven moment hoe stuurboord zoede starten. En toen kwam er krek net voor de grote bier langs. Nou ja, als dat wordt die in hier, dat denk ik misschien al wel jij de fut geweest. Toen had er dan een klap op helje moeten. Nou, uiteindelijk kwam er toch aardig hoe stuurboord bij. En dan gaat het stukje bij Beach. Ik denk dat er wat een quattro lines zielen kent het ten opzichte van de grote bier. En daarmee wat meters woen het. Qua snel iets op me kennen het heel veel onderin, denk ik. Maar dat scheelt wel. De quattro wij is altijd sneller. Ja. Nou, mooi begin dus voor Oranje Heerskop. Voelde ik in op des van Tochters, daar ik meer van verwachten? Meer van verwachten op zich net zozeer. Het was natuurlijk wel jammer dat de vrouwen Jantje uit de start waar je natuurlijk met die bak met stuurboord met de grote pier even een beetje in de fout ging. Ja, dan moet je een rondje draaien. Dan je krijgt beneden niks hoor. Op een wedstrijdje van een uur en dan een rondje over een valse start. Ja, dat is wel vrij dodelijk. En dan kom je er gewoon heel lastig terug in. Dus voor de jongens, weet wel heel nieuwsgierig geweest, denk ik, als ze er vrij voor komen koen. Dan hingen ze er wel bleun, denk ik. Ja. Maar nu werd het toch wat wissel. En ik vind de debuterende schip is altijd wel bijzonder. Nou, ik bedoel, dit is de eerste keer. Er komt toch onverwachts een bultje wien nog uit. Ja, de wien loopt on. Van midden ik nog. Ja, volgens mij wordt het steeds leuker. En dat sinds je wat bloeit, dan hebben we mooi. Ja, dat is weer. Die moeten we wel in bijblijven. Want ons is dit ook wel vrij fris. We beginnen dadelijk direct terug met groep 3 en fjouwer. En we moeten natuurlijk even terugzetten, want er is wat in te heljen. Dadelijk dus na de commercials binnen we bij die weer om. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi.
Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja. We hebben een lisje, de jongens helemaal lisje. En we waarom op het wetter een groep 1 en 2. Die hebben kreken oorsletten en het is de beurt om treien en fjouwen. Maar nog heel even waarom naar die 1 en 2. Romke de Jong, docent in het bestuur van de IFKS. Van de Business Club. Van de Business Club. Wat voor wedstrijd wie dit voor jou? Dit is een hele fantastische... Dit is een hele bijzondere wedstrijd, natuurlijk. Hè? Dat het een maatje, omdat je de opnames aan het maatje binnen voor de IFKS TV. Ja. Dus ja, heel bijzonder. En toen hiest ik nog familie in de vloot. Ja, klopt. U ziet, die zit normaal op een grietje obers. Maar Arjen en Jouke en hun team, het koude mascootje. Maar ze wie op mijn makker mooi. En die had goed in, zat te zien. Ik ben van een zonneplekje naar voren skarrelen. Hartstikke mooi. Nou, leuk dat die dochter daar ik haar best verdienen het. We beginnen nu aan met de groep treien en fjouwer. Eens even zien wat daarin zielen. Romke, kist er daar een paar scootjes van? Ja, ik ken er wel een paar scootjes van. Dat ik hier zou dan kan ik het de Striebe, Steven Sieseling. Ik zit de Eeltje, ik weet zo net weer. Oh ja, daar zit dat is waarschijnlijk Gerrit Stienstra, de Eeltje. Maar die zo'n het zielen. Dus nee, want die is hier op boord. Hè? Ja, die is hier op boord. En die weer druk ontwerkt met zijn manning. En zijn manning, daar ben je werknemers. Ja. Dus Gerrit die zei dat het werk hier voor het famke. Ja, precies. Nou, Ster Dokkum zag ik nog. Willem Kramer, dat is de zoon van Beint Kramer. Die dan weer bij Sikke Heerskop op de Engelsman adviseur wie. Die is nou zelf skipper geworden. Die zag ik daar zien. De Breibek. De Breibek, ja, de WK. Ja. Ja, en de Lietse A. En de Lietse A, de Lietse Rescootjes. De Lietse Rescootjes. En hebben dobbelsteentje. Ik heb me net goed voorbereid. Nee, nou ja, jou al je niet. We zijn natuurlijk bij de eerste wedstrijd hier op Langweerwiel voor het start van het scootjesseizoen. Dus alles moet hem nog zitten. Dus laten we gauw naar die start gaan van de derde en vierde groep. Jaap Jongsma en zijn zoon Jens Jongsma. Wij binden er weer. Ja, dankjewel. Inderdaad, startgroep 3 en fjouwer. Ik zal ze even mee hem troon nemen. In startgroep 3 hebben we Steven Sieseling met de Striekber. Ege van der Hoef met de drie gebroeders, uit de Gediek. Wietse Heerskop met de Gruddekeert. Jim de Koopmans met de Deviatie. Vrouwtje Ozinga Meijer met de jonge Jasper. Willem Kramer dus uit Maaike Krekkel benjemde met de Ebenheizer uit Dokkum. Als debutant. Sietse Broersma, Oorrijd Labora. Daan van der Meer van de Westenwind. En Jeroen Sietsma van de Rijbek. Sla ik mijn klatsje even om. Hebben we inderdaad de Lietse A. Daniel de Bruyne met de Tiert Zult Leren. Tjibbe van der Veer met de Welvaart. Herke Boskma, Lietse Famke uit Lemmer. Wiebe van der Wal, de Broekophouder.
Henk Frankenaat, Abegeerste Schutsje, Bouke van der Vaart, mij Lietse Bern. Het nije skip dus, waar van tevoren al even aan vermeld werd. Jochem van der Vaart met de Noordvolmaakt. Jelte Hoen met de opstekker. En Riemer de Graaf met de doeken van Martena. Dat zijn de Lietse A-scootjes die dus in deze groep meevaren. Ze had Agen van tevoren al even uitleiden in Holle. Is het zo dat de Lietse A-scootjes, hoe goed je exilieert, sowieso morgen in de Zilvervliet uitkomen. Hoe dat precies zit of bedacht is, door ik haast net te zitten. Maar het is in ieder geval wel interessant om te zien. Als ik op een bepaalde manier mij komen kennen met de Grutte-ploeg. Nou ja, dat is natuurlijk wel nieuwsgierig. En ik vond het belangrijk om eens even naar de Grutte-groep te zien. Dus staat groep 3 dat de naam die Krekkel even opneemde. Dat is altijd wel even nieuwsgierig. Hè? Er zijn een aantal promoveerd, er zijn een aantal degradeerd. En dat komt allemaal weer samen bij deze groep. Nou ja, daar kunnen we wel even terug in. Steven Suesling zit dus in de A-klasse. Egen van der Hoef in de B. Wietse Heerschop in de A. Jimte Koopmans in de A. Vrouwtje Orzinga Meijer in de A. Willem Kramer dus in de C. Sietse Broersma in de A. Daan van der Meer van de Westerwind in de B. En Jeroen Sietsma van de Breibek in de C-klasse. Dus eigenlijk zit alles wel wat verdeeld over die beide groepen. Het is natuurlijk wel een uniek moment in zijn voorbereiding. Lemmerhooi hebben we natuurlijk over een aantal weken. Dan streden ze ik al in mijn maar dan zit de A-grut te germen. De SKS, dan zit de B en de C apart. Terwijl we nou de oranje vlaggen joggen. En de oranje vlaggen is het zijn dat het nog 10 minuten is voor de start van deze groep. Maar om er even rond te komen, die Lemmerhooi is natuurlijk wel een verdeling van A, B en C en Lietse A. Dit is eigenlijk het enige evenement waarop alles wel terug elkaar schielt. En op zich is dat natuurlijk wel een hele grappige opzet, omdat je als Arne Heerschop zijnde, in dit geval als C-klasse zieler, ja, de ziel zit eigenlijk zien al die zinstanders uit de B en de C was er net bij jest, maar was die wel even tussen de B en de A was net bij jest, maar was die natuurlijk wel even naar meer te worst. Het is leuk om te zien bij je steen. Dat is eigenlijk wij zijn voorseizoen is dat wel heel leuk om die meetingen te dwalen met die onderlinge zinstanders. Dat is natuurlijk op trainingen wel. Hier is machtige Sjoerd in beeld. Mooi om even te zien dat ik al wat mensen daar mooi genieten van het zonnetje en lekker zitten. Maar om even mij te meten, dat is natuurlijk fantastisch. Omdat je toch, ik weet wel waar je steen richting een IFK-kampioenschap. En dat is natuurlijk mooi. De vorige groep, hier werd al even, krijg al even een kwart op het voor, denk ik weer even over aan. Het is dan wel grappig om te zien dat je met Zwarte Wierf als debuterend schipper en de Engelsman als debuterend schipper, dat je bij de eerste fjouwer die jongens daar gewoon lekker meezielen. En dat vind ik wel knap. Ik in de omstandigheden die eerst nog net heel het liedje let er toch wel aanhelje. Dan is het toch wel weer belangrijk en goed om te zien van hey, hoe komen we daar met elkaar op uit. Als team je bent dan debuterend schipper, dat is op zich is dat hartstikke mooi. Terwijl Jaap, ik weer aansluiten is naast me. Lekker bakje snetspeert. Lekker jongens, heerlijk. Ja, de verzorging is tippie-top hoor. Tippie-top. Het is even snel heen en weer, maar dat schakelt gelukkig mooi in een steek aan elkaar terug. En dat wil je graag, want je wil het tempo erop zijn dijk in houden. Zeker omdat we eerder al wel wat tiert van lem in de omstandigheden. Maar het zielt heerlijk, We het mooi. Hier is de Lietse A in beeld, Abegeerste schuutje. En dan zie je de oppervlakte is gelijk wel wat verschillend, maar de Grutte Geert die daarachter zielt. Het is wel een verschiltje. Het ene is wat grutter dan het horen. En dat mij juist in één groep mij elkaar acteren. Ja, want voor de goede orde, die hele Lietse A die zit in deze tweede wedstrijd, hè? Ja,
klopt. Startgroep Fjouwer. Ik heb ze krek al even opnemen bij de meesten. Maar wie we te meidje hebben haasten, dat hebben we bij de eerste wedstrijd net hier. Maar dat is misschien wel even leuk om dat toch wel even mee te nemen. Wie dan zien wie en welke groep vaart. We hebben dus inderdaad nou startgroep 3 is in nummer Fjouwer. En in startgroep Fjouwer zit de Lietse A verzameld. Nou ja, het is denk ik nog ongeveer een dikke minuut, een minuut misschien, dat wij de 4 minuten krijgen. Just ik weer op de track and trace mooi het verdeelde shot. Om te zien van waar positioneert de Ian en de Orem. Het zit alle keer aan de benedenkant nogmaals van de start en de pin. Dus het is zich alle keer aan het oriënteren op waar wil ik heen. Hetzelfde verhaal als wat we krek zijn. Hoe kom ik op mijn best mogelijke positie richting een eerste boei? Hoe kom ik vanuit de start? Wat Jaap kreeg ik mooi opmerkte in de eerste stuurboordse klap. Je start eigenlijk altijd op bakboord. Tenzij de situatie zich oorsliend. Maar in principe start je altijd op bakboord. En dan is de eerste stuurboordklap is wel zo belangrijk dat je die in vrijheid en rond te pakken kennen. Nou, dat hebben we in de vorige wedstrijd ik mooi schenken. Dat die eerste groep dan eigenlijk daar het god wel makkert. Ja, en wat interessant is, ze kreeg van Arne Heerskop, die had het bezocht hoe het stuurboord. Ja. Dus die kwam een heel eind, alleen nog, die kon de krek net verdel. Nou, dat weet je al jaren vet geweest, hè? Eigenlijk weet je dat er bepaald risico's aan zit. Nou, dat doe je bewust. Hij wie ik op die weer waarom draait. Dus dat koert krek net. Lukt dat wel, dan ben je fut en dan ben je weg. Dus ze meidje hun nou voorbereiden zich op het 4 minuten shot. Hansje links onder in beeld bij de vlaggen. En dus ik even... De klok even mij eens. Ja, hè? De klok even mij. Ze krijgt hier toch precies goed op die. Ze krijgt ik wel mijn klok toevallig. Of niet alle keer puur op gevoel natuurlijk. Ja, nou. Ja, ervaring hè, ervaring. Je wist. Het speelt toch mij. Dan gaat Hansje omheen. We drukken maar zijn mij hem even in. Om even te checken. Daar is er. 5 minutes to go. 5 minutes to go. En dan is het inderdaad wel weer interessant. Hè? Wie pakt welk plakje? Wie oriënteert zich op een line? Wie pakt zijn punt? Verder wijzen wel. Iedereen, wat Jaap al zei, krijgt iedereen heeft een plan A. Dat hij in de eerste start zou krijgt natuurlijk ik. Maar dan zie je toch dat er vanuit een plan A betocht naar de uitvoering van plan A en het effect van hoe je denkt dat het plan A wordt, dat er nog een hele hoop schakels tussenin zitten, werd toch het gewoon best nog wel eens heel lastig en complex worden kennen. Er zijn een aantal die dan knap uit zijn start komen, maar dan ben ik een heel groot aantal die daar echt wel moeite mee hebben om daar voor te komen. Zo, dat hadden Arne misschien onderling hadden dat misschien ook wel bepaald. Ze krijgen. We gaan in principe stuurboord starten, plan A. Lukt dat net, dan zitten we aan de goede kant. Maar dan draaien we mij op bakboord. Dan geven we oer in plan B. Er wil nog 4 minuten schot erin hingend. En dat doe je, dat kan je al van tevoren wel regisseren. Dan wordt het aan boord een stuk rustiger van. Dan weet iedereen aan boord weet eigenlijk wat de bedoeling is. En dat is natuurlijk ook de kunst. Om de ploeg zat te coachen en zat te managen. Dat iedereen wel weet wat er van hem verlangd wordt. En wat dan de zeiltechnische en tactische manoeuvres worden. En we hebben het al eerder gehad. Je doet het met z'n allen. Met alle tolen of piontjes die binnen belangrijk. Maar sommige manoeuvres moeten dan wel zo uitgevoerd worden dat het in één keer goed gaat. En dan heeft het met timing te maken. Dan heeft het even met korte signaaltjes te maken, instructies. En dan is het een prachtig samenspel als het al gefunctioneerd. Want zei ik vroeger wel eens met Douwe Snits praten. Die wie dan verschrikkelijk enthousiast als zijn team met dingen zoals hij graag wil. Ja, kan ik me voorstellen. Als een geoliede machine. En dat kan je insliep. Ja, dat is de trainingsarbeid natuurlijk, hè, die je erin levert. Nou is een starttrainen is natuurlijk best wel een grappig iets, want je krijgt nooit in dit geval 18 scootjes bij elkaar op de startlinie om even te trainen. Nee. Dus die bloeit het meest complex en het meest apart, omdat alle keer op dezelfde manier goed van elkaar krijgen. We hier al wat fokjes klapperen. Ja, zit op 12 hele minuut voor de start. Nou, je zorgt al bij de... Oh, er gebeurt wat. Uitstellen.
zocht ik aan de vlaggen, hè, op het, de langwaarde vlaggen. Ja. Die eigenlijk vanuit de orenhoeken bijna binnenkomt. Dat betekent dat naar Rusgong. De wie naar Rusgong is. En dat er eigenlijk redelijk bezield uit de stadwijk komt. Nou, wat je dus, zoals we krek ik al zijn, had het met de vlag heel goed, ja, de ridder, de ratten staat. En wat we krek ik in het begin al zijn, je wil een zo eerlijk mogelijke start van een wedstrijd. De wien die moet eigenlijk gewoon rug op de eerste boei liggen. En dan is het goed. En op het moment dat dat varieert, of te volle draait, of de wien gaat echt definitief naar je orenhoeken, moet je daar uitstel verhijsen. Stel, hij is over een minuutje weer waarom in dezelfde hoeken. Giet uitstelde weer uit. En is het een minuut later de 4 minuten zijn. Dus kijk ik vrij gauw wel los. Dus het is best wel even een tussentijdse oplossing op het moment dat of omstandigheden of ja, noem maar op, hoe of wat. Iets verhoord werd toch het net eerlijk meer is om het even nu te stellen. Het is misschien net helemaal, hoe zal ik het zeggen, het is misschien wel gunstig dat die wien een beetje naar Stierwoud gaat, want dan haal je die in een slagerij uit en dan hebben ze haast de wal als hindernis. En dat zou betekenen dat je net meer in die 2 klappen de eerste stuur beklappen en dan dan bij de eerste tonnen komen kennen. Dus het zou best eens wijzen kennen, omdat er weer een beetje draait, is dat er wat meer avontuur in het eerste rek zit. Maar dat zal wel een beetje. En mij richting de wal, Tagien, bedoelsto. En ik weet niet of we misschien even naar de track and trace tasschakel je kennen. Om het kaartje, perfect jongens, bedankt. Om het kaartje even nu te simuleren. Hè, bij de bovenboei Ian Lissen. Dan kom je bij de wal. Ja, nou sorry, de rechterkant van de startboei die wie has bezield. Dus de wien is wat meer een rustgong. De pieltjes die je nou zorgen, die staan in een langse richting. Alleen de wien is nou een beetje meer draait naar rechts. Dat houdt in dat de boei in meer naar de wal moet. Ja, en dan wordt het wel nieuwsgierig. Of ze hel je de boei omheen, of ze lezen de stad naar het dorp daar. En dat jedden we krek. Dat laatste? Ik heb het jet tussen die verhaal toch. Wat zei je? Hij zei dat, blijf maar liggen met de bovenboei. Wij gaan met de startverhalen. Oké, nou dan is het argument van de wal valt fut. Mooi verhaal, doen we niks mee. Nee, bedankt de organisatie. Bedankt de organisatie. Dus de start... Komt meer richting het dorp. Komt meer richting het dorp. En het mooie daarvan is wel weer dat het voor het dorp wel leuk is om het dichterbij te zien. Ja, want dan leidt... Dat Terek weer een wal is die als wat meer invloed heeft, misschien. Ja, en dan leidt boei 2, hè, de lusboei, zeg precies, die is de eerste route helje met die leidt weer wat dichter onder het dorp. Dus voor het publiek ik wel mooi om even te zien. Dus zo show je maar weer. Je moet er altijd flexibel wezen met de wien, want de wien die houdt nergens rekening mee. En je moet er maar anticiperen en dan komt het helemaal weer goed. En dan is het voor zo'n wedstrijdcomité natuurlijk ook interessant, hè? Want je bent natuurlijk op allerlei scenario's. Terwijl we hier even over de startlijnen heen joggen. En de tiert zult leren komt. Ja, komt voorbij. Terwijl we hier de razen zorgen dat het goed is het startschip van naar een positie gaat. Of dat het schaatsschip is en bloeit en dat ze de boeien aanpassen van de startlijnen. Maar goed, zo met het marchen dat ze toch op die manier mooi starten kennen. Zoals we al zeiden, we hebben een startgroep 3 met een aantal B en C, maar vooral A jongens in de groep. En we hebben startgroep 4 met de Lietse A. En de Lietse A dit hier volgens mij zo goed als helemaal vult. Een heel groot aantal deelnemers. Is het deze nog niet? Ja, die heb ik net, zeker. Dus dat is echt mooi om te zien. De liefhebberij van zowel Grut en Leeds, dat maakt het eigenlijk dus net zo volle uit. Nou, ik bedoel, de grootste groep het een grote discussie waarmee in de C, de B en de A-klasse promoveren en degraderen kennen. Alleen nog die Leedse A-klasse, dat is in je klasse. Ja, die hebben een prachtige strijd bij elkaar. Dat is alle keer aan elkaar redelijk aan elkaar wegen. We hebben al de jaren
Hier hebben we het scootje van Koos van Drunenhaan. Daar moesten we met alleen maar hooi. En ik in IFK's altijd... Even een wachtje, hè? Dat wie van Saliets. Er zit alles nog origineel in. Er zit een keukentje binnen nog in. Nee, gekkengiet misschien. Maar dat zielde mij... Nee, dat weer in orde. Oh, dat weer in orde. Maar dat is gewoon mooi om... het kanonshow weer terug in beeld. Oh ja. Die er nog steeds. Ja, die er. Maar die had er ik een reefje in. Het hoeft misschien nog net. Ja, ik al iets A binnen en dan een reefje erin. Maar het kanonsje had ik was even al een paar keer dat ik mij maak op Sicilielijn. Dus misschien denken ze geen risico. Nee. En maar om aan te gaan dat die A-kleinklasse ik gewoon een hele grote klasse is. En dat is natuurlijk prachtig dat je in alle divisies van zo'n IFK's dat je dan dat je daarmee met elkaar varen kan. En dat is de wilste op praat, Jens, moest die vlaggen dus in de gaten houden. Die gaan echt alle kanten uit. En ik denk dat de wien heel skiftig wordt haasten. En je ziet nou, de vlaggen werden eigenlijk vanuit het dorp bij komen. Dus dan zou dat op zich wel weer oké wezen. Maar je jert en je zoekt het dat het heel skiftig is. Dus extra dimensie voor de wedstrijd haasten. Prachtig om te zien. Terwijl het zo mooi even uitlijst door de vlaggen, heb ik even mijn aantekeningen erbij. En dan ben ik hier maar liefst Joggentje inschroeiing tot nota voor de kleine A-klasse. Om even aan te gaan. Joggentje. Zo. Dat is best een hele grote groep. En die hebben wat mij betreft... Uitstel gaat eruit. Dat doen we dus op een moment even. Ja. We gaan langzaam weer richten op de startprocedure. Uitstel je eruit. Dus het teken dat de commissie de banen weer oké in heeft. En we zullen nou een... Maar de vlaggen te zien... de vlaggen te zien al net, maar dat is ik net maatgevend. Want misschien heeft de pinnenhand ik wel een beetje verhellen. We gaan het zien. Dus we zullen het zien. Keerig dat we het in ieder geval mooi even in kaart krijgen kennen haasten hoe dat... Ja. En dit shot is ik mooi, hè, dat wij gewoon even een continu beeld hebben op de startprocedure. Dat over een aantal seconden zal waarschijnlijk de 4 minuten vlaggen er weer in komen, 4 minuten scot. En dan is de wedstrijd alweer bezig. En dan is het zomaar weer tijd om te starten. Hansje erbij. Ja. De ridder. 4 minuten. 4 minuten om toch weer even je plakje te vinden. Om toch weer even je ideale startpositie te pakken. Het is eigenlijk wel weer even een skierig hoe de Lietse A-scootjes tussen het grote geweld natuurlijk ik zijn plakje vind. Is het hier lees ik en dit is mijn plak. Of ik er toch een beetje in een bepaalde harmonie in hoe lees bij elkaar. Nou ja, dat gaan we eens nemen zien. Dus op de track and trace dat er een aantal nog wel redelijk 4 buiten het startgebied liggen. Aan de rechterkant de Breibek en de Welvaart. Er nooit van maakt dat ik tijd zult leren met nog waarom komen. Die had even een stukje aan de windshield. Vanuit de andere kant komen er een aantal weer indraaien. De jonge Jasper, de broekophouder uit Jestermar. En het Lietse Famke uit Lemmer. Terwijl de broekophouder naar de andere kant verplaatst werd. Gaan wij naar de 4 minuten. Ja. Het track and trace is mooi om te volgen. Hè? Het jouwt eigenlijk de situatie wel in beeld aan wat er op het wedstrijdwetter gebeurt. Ik mijn een stukje snelheid en een stukje oerzicht wat het elkaar jouwt. Dus dat is een mooie tool om erbij te hebben. Hier Jim de Koopmans. Ja, zo krijg je het hier naar uitkijken en altijd een belangrijk. Want promoveert naar de A, dit hier. Ik ken er natuurlijk... ik praat er maar heen. Ja. Mooi. Je hier naar uitkijken, net onbelangrijk. Vooral op het momenten van dit soort minuten. Iedereen giet eigenlijk kriskras trommelkunder. Is zeer onoverzichtelijk. Is het heel erg belangrijk om extra eigen voorop te hebben. Om te zien wat een oor doet, kijk de voorlangs, kijk de achterlangs. Wat doet iedereen? En in de wedstrijd is daar schoten en dan gaan 80% op bakboord, gaan misschien 10% op stuurboord. Overzichtelijk. Maar voor een start is het altijd nieuwsgierig om het zaakje goed in de gaten te houden. Nou, de positie bepaal je hem zo. Ik weer even wat de verschillen binnen in de oppervlaktes. Lietse Famke en de jonge Jasper. Er zit echt, ik ben wel benieuwd hoe dat A's en gaat. Joren A, B en C'ers en Joren Lietse A's. Dus we zullen zien hoe dat A's uitpakt. En als
een van de gruttenskippers zijn, dan moet je eigenlijk zo meer mogelijk les hebben van die liedsen. Want je kan het linksom en rechtsom zitten, maar die houden jou natuurlijk op qua snelheid. De lengte-wetterlijn maakt het snelheid, dus die langere skippen die varen gewoon harder. Dus dat is een stukje tactiek wat je misschien even meepakken moet. Dat je net te lang ophouden worden tot de liedse A, met alle respect. In dat geval misschien de positie ideale per startlijnen misschien iets vader letten, maar wat meer verderom te kiezen? Ja, er is nog even een extra dimensie erbij. Dat je wat langzamere chinstanders erbij heeft. Wees zo gauw mogelijk bij wij must, als grote skippen. Ja. Dat kan die tactiek bepalen. Ja, jongens, dat alle keer op IFKS-TV, hè? Op een sneutermidje. In Langwaard. Maaien. Ik weet het nog zo goed. Het is geschiedenis, schroeien we met al. Terwijl we nog 1 minuut 24 hebben tot de start. We zijn er al bij, we beleven het, we genieten. En Friesland is het mooiste, hè? Ja. Goed. En nog in 24 jaar voor de start. Zou het verkrekkeld zijn, positieziekje. Al wat geschreeuw in garage. Ik zag hem in beeld, dat is de broekophouder. Hier het witte schuutje vooraan, die dacht, daar kijk ik misschien nog wel even tussen terug. Dat wordt lastig. Ja, de gang hier. Ja, de abbegeesters komen al in beeld, maar we hebben dus nog langer dan een minuut. Nog 4 hoor. 3, 2, 1. Aha, hij doet het, hè? Deze wie duidelijk. Ja, die wie. Hij doet het. We hebben nog 50 seconden. Deze zit deun op de lijn. En het al gang. Ja, dat is de Warkum, de Breibek, Jeroen Sietsma. Die heeft niks meer onder de lijn. Oftewel, die zit er misschien die wel wat in klemmaas. Had er nou nog iemand van... Want als Eger hier omheen komt... Het green schuutje in het midden van jouw beeld. Zo. Omhoog. En we jaren het al. Omhoog. Je kan nergens meer heen als EK zijnde. Hier liggen ze onder in beeld de Dokkumers, de Streetber. Dit is een mooi shot. Natuurlijk. Hier hebben we de Streetber, die leidt ze wat onderin. En je ziet wat, hè? De Warkemerschuutje is omheen dreun, die is al oerdeline. Ja. Is al oerdeline. Helemaal. Die draait ik al fut. Ja. Dan hebben we nog 3, 2, 1. En we zijn fut. En ik ben individueel. Individueel. Nou, Ian kunnen we wel opnemen. Ja. Dat weer onder de line. Ja, nou ja, de WK in ieder geval. Ja. En onder op de line liep het mij de Streetber ik aan de betierde kant. Maar dat is nieuwsgierig hoe dat komt. Maar die heeft wel weer het voordeel, die is vrij fut, in zijn eentje. Als er de betierd is of net, dat zullen we letterlijk uitslagen dan. Hè, want zag hier de tik, op het moment dat ze besluit om gewoon terug te zien en denken, dit ben wij net. Nee. Even goede vrienden, maar dan heeft in de uitslag een OCS. En hier het hing signaal en de vlaggen van de individuele valse start. En Jens, even een toevoeging. Op het moment dat de Breibek achter de lijn komt, moet de individuele vlaggen weer naar beneden gaan. Is dat net zo, dan binnen meer te betierd. Maar de Streetber wel opschroeven kennen misschien. Ja, dus we moeten even goed... Houden we dat even in de gaten? Had de vlaggen en dat het in beeld komt. De Warkum is binnen, denk ik, haast weer waarom. En dan is het even een keer dat we dan nog we hebben het stadsschip dan misschien nog in beeld haast. Oh, hier hebben we hem al. Dan is het even grappig om te zien, bloeit de vlaggen hingen of net? We zullen hier dan haast de Warkumers ik waarom komen, de ja of de nee. Maar dat moeten we in de gaten houden. Dat zullen we ik wel eventjes doen. Hier de Streetber helemaal onderin, maar die komt dus, hoe die in wal sprutsen. Nou wel een waltje in, maar dat is de overkantwal. Ja, ik bedoel de orenwal. Ja. Dus we hebben dachten dat we misschien, terwijl even bij het stadsschip even zien, dat we die nog hing het nog steeds. In de Breibek hing het nog steeds. En de vlaggen hingen nog steeds, dus dan is er nog iemand oors te betierd, tenzij de vlaggen... Dat soort de Streetber voor ons wijze kennen, wat we hier heel erg tegen bij het pin hebben. We doen geen versissingen, hè, maar stel dat, dit is kennen. Dit is net op feest. Je draait de man. Draai de man, helemaal onder in beeld. De Streetber, mij dus wel, even voor de duidelijkheid, gewoon terugzielen. Die denken dus, wat ik nou maar bewezen word, maar die denken dus dat ze net vals binnen, dus die zielen vooralsnog gewoon de wedstrijd terug. En die komen prachtig mooi, dat kan je nou heel mooi zien. Ja. Hoe stuur wordt alle vrije wien, voor de rest langs. En die is halen, stuur wordt klappen. We hebben het kijken hier een Goudwurg. Jonge Jasper, weet ik al. En
die gaat dus voor het hele veld langs, oerstuurboord en daaronder de oren uit Labora. Stel dat die de wien er een beetje vrij voor houden kan. Want de wien komt van voren. Dus het zou mooi wezen, dit is een prachtig shot, het zou mooi wezen had die oren uit Labora, het linkerschuutje, had die de wien een beetje vrij houden. Goed, dan kan ze gezamenlijk met z'n beiden richting de bovenboei. Maar ik denk dat de streetbird wat meer gang op den duur hebben zal, omdat hij ook wat minder hoeft te kniepen, die heeft wat meer de ruimte. Ja, en dan heeft Siets een probleem. En dan heeft Siets een probleem. Want dan zit ik wel skippen achter hem. Maar dat zullen we dan even zien. Soms even nog mooi uit zijn oppikken. Ja, Stuurboord klap is goudje. Dat is wel grappig, hè? Zo krek is de wien dus gunstig op de orenkant. Nou zul je toch wel in dit deel in ieder geval dat hier de klap naar Langwarta en de stuurboordklap naar de eerste boeita op dit moment vrij goed ligt. Ja. Dus dat is hoe omstandigheden en wisselingen te spreken is dat altijd wel iets meer in de gaten te houden. En daarom zit ik eigenlijk altijd in achterop als adviseur, tacticus om de boel in de gaten te houden. Toevallig besto dat ik. Dat hartstikke alles in de gaten altijd, hè? Nou ja, wat je kennen wel. Hè? Ik bedoel, bepaalde dingen, dat is van invloed. Je moet ook een heleboel dingen filteren. Want alles wat er rechts in de hoeken achter je gebeurt, is vaak net van belang. Je moet, vind ik altijd, tussen de boei en de wienrichting Sjen en jouzelf. Wat komt er eigenlijk op je spaat? En waar heb ik met de deal? Dat is belangrijk en dat zo goed mogelijk uitvoeren. Nou, dan kun je daar in ieder geval je voordeel mee doen. We zorgen nou gewoon dat de streetbird, ja, die is gewoon mooi vrij fut. Heer en meester. Ja, die kan hem erin litten. En toch houdt de oren uit Labora. Ja, die bloeit een windje er onderlangs houden. Wat onderlangs, maar de orengroep daarachter, hè? Dat was een Wietse. Ja, Wietse pakt hem er mooi onderuit. Hè. Die heeft een Jimte zijn vak slaat. Ja, dat is een probleem. Want die van Wietse slaat nog net. Jimte heeft een probleem derde. Die valt eruit onder. Stuurboord en daarachter hebben we de Dokkumers. Ja. En Willem Kramer. Dus die had hem daar hartstikke best. Krijg hem nog beter. Heerskop. Dan moet je vanuit de orenkant van het veld moet je er maar weer bij zitten komen. Hè? Want dat is nog een heel lang eind. Die is vanuit daar hoe bakboord nou weer naar de tonnen komen moest. En het is altijd zo, Jens. Hè? Als je deze man hem goed hebt, dan heeft hij hem de orenkant net goed. Dus het giet ik nog altijd een dubbel op. Dus de stripper, u drielst. De Sieslingman, vroeger ik al de man van de eerste uur. Ja. Dat is, er zit wat historie aan boord. Ja. Ik kan wel wat over vertellen, maar misschien net van nou. Hè? Ja. Maar nee, mooie avonturen beleefd. Ja, dat weer prachtig. Dat is mooi, maar dat is sowieso een mooie groep jonge lui uit de hoeken van Drielst en de kiepmandjes. En dat is ook weer zijn eigen cultuur, het dat er. En dat doen ze geweldig. Dus wat dat betreft prima. Dan ben je haast bij de boei, denk ik. Ja, dat ben je al. Ja, dan ben je vrij. En dan zijn we krek, hè. Hoe stuurboord bij de bovenboei uitkomen. Het is soms riskant. Nou ja, nou is het iets minder riskant, want je hebt alle ruimte. Het is de klap geweest in het kruisraak die goed is. Je zag ook mooi het zwet erin. Hoppakee, het zwet ik traapje, de gelijk op Jip te krijgen. En dan altijd Sjen dat je vol gas weer naar die seatboei komt. Je komt Wietse Heerskop, oer, stuurboord, nog maar een dikke vlagen mooi tussen. En dan is het wel even grappig om te zien, als er eventueel ik nog skippen hoe bakboord aankomen, dat we misschien nog wat situaties hebben. Maar ik denk alles wat er nou aankomt, dat het stuurboord redelijk vrij is om tussen te draaien. En dat zie je dan net zo heel vaak. Dat je stuurboord de eerste 6 of zo een stuurboord vrij bij een boei komen kijken. Nee, maar dat houdt dus ook in dat dat een goede klapwist is. Die jonge Jasper daar als eerste in het bakboord. Die is als eerste komt uit de bakboordkant. En dan hebben we hier Dokkum die stuurboord komt. Dan is het even de vraag of dat Ken, die giet daar nog tussen. Die giet ik nog bij Jim de Koopmans er nog tussen. Of ligt het dit zo? Het ligt het meer aan de krappe kant. Als ik eerlijk ben, zeker dat de jonge Jasper daarboven komt. Ja, aan de linkerkant. Maar clear. Maar goed, jonge Jasper heeft in die zin wel het voordeel. Hè? Die het de gang, Dokkum moet nog draaien. Dus jonge Jasper zult er nou maar gang ik moet herinneren. En op die manier misschien het plakje wel pakken. Maar goed, het is haast wel linksom. Dus Dokkum heeft wel de gunstige positie. Om Azenwerers binnenkant boei bij die orenton te komen. Dus het is maar krek even hoe ze dat met elkaar oplossen.
Hier zo in, die gaat hem iets del en die gaat ertussen nog. Dat rijden ze ik mooi op. Dat zijn de 3 gebroeders. Egen van der Hoef, Gardikster Schutsje. Die gaat er mooi tussen. En die krijgt dus de meidje, zoals toch zei, dat is mijn eerste kleine A-schutsje. Het liet ze Famke dit, dacht ik. Van de Lemmer. Van de Lemmer. Die er dus bewust voor kiezen om wat meer uit te vallen. Hier is natuurlijk een mooie, de doeken van Martena, een van de liedse de schipjes. En de Workemers, die ben weer ombeest. Die weer ombeest binnen. Nou ja, die is een eindje achter. Maar dan zie je de verschillen in de oppervlakte is ik mooi in één shot. Dat het best wel grut is. Dus daar zijn wel interessante zaken uit te volgen. Hier zie je dat de Appelgeerste die vaart op bakboord en die moet zien. Je leidt ook in ommaag, Jens, hier in de hoeken. Ja. Die moet naar Ree. Dus die heeft daar een. Die heeft daar geen probleem, Kel. Heb je het zo zitten? Maar dan komt haast een stuurboot ik weer. Ik heb het idee dat wat ik al zei, de wind die skift het enorm. En hij had nog gelukkig, want hij kan de krek van langs fietsen. Ja. En je komt dus hoe stuurboot hier aan, hè? Ja, dat zie ik. Maar dan, de wind is heel erg van links komt hij nou. Dus dat is een geluk. Soms met Chipper van der Meer, Chipper van der Veer. Die komt je helemaal met zijn channel meer naar die je moet bakboord hebben. Ja. Dat show je. Ja, dat show je. Ik en aan een aantal die er nou nog scrapje hebben. En zo show je toch wel, als je de liedse Famke mooi hier in beeld. De meeste rugsen, die sluit gewoon aan in die grote haarvloer. Met peloton, ja. En dat is eigenlijk de enige op dit moment die er tussen bloeit. Ja. Dat is toch wel grappig dat je dus in dat geval gewoon meevaren met de grote jongens, is maar. En die leidt in ieder geval van Siengroep 4 voorop. Hier dus de Geiboei. Even zien, dan hebben we dus de Streetberobien. Wietse Heerskop op 2. De Oren et Labora op 3. Jimte Koopmans waarschijnlijk 4, jonge Jasper waarschijnlijk 4 of Dokkum met hem nog. En het is wel even leuk om dit shot misschien aan te houden. Om even te zien of de Dokkum een schuutje daar tussen komen ken of net. Want daar heeft een bepaald ruchtenspeeltje qua regels de invloed. Jimte Koopmans met witte schuutje die leidt binnenst bij de jonge Jasper. Nou, we zullen Dokkum een schuutje daar nog net komen. Dus Jimte had hier de ruchten om in ieder geval als eerste eromheen te gaan. Dan had de jonge Jasper de ruchten om daarop aan te sluiten. En dan het Dokkum schuutje, de plicht. En dan gaat er al aan de rechterkant in beeld om beide gevallen rond te gaan. Die mij daar kent tussen. Dan krijg je ongelukken en dat hebben in de regels net betocht. Dus die moet daar gewoon omheljen. Het is de vraag natuurlijk even hoe snel de jonge Jasper nou een draaimeidje kan om ertussen te komen. En of Dokkum het erop weren om daartussen te draaien of net. Maar die liet je gewoon keurig netjes aan. Dit doet al een lichtelijke poging. Ja. Zo'n vrouwtje kan nog omheen. Die gaat omheen. Dat is mooi om te zien. Die gaat dus... Je hebt er rondtik, hè? Ja. De jonge Jasper gaat vet omheen om de nieuwe positie voor de volgende boei alvast vast te stellen. Want die moet wel linksom, dus als je aan de binnenkant van het skippen bloeien, dan heb je rug van mooi in beeld bracht. Die verdedigt dus inderdaad hier mooi haar plak om weer als binnenste van Dokkum weer op de volgende boeien. Zou ik het net alleen nog om vooruit denken en Shen hoe en wat? Het ze nou een extra vlaagje, kan ze misschien ik nou overlap creëren met Jimte. Ja. Dus je verdedig je en je valt ik weer aan. En je en je show wel Ster Dokkum, nou, die leidt er nou helemaal onder. Hier de kopgroep, Strieberman. Wij vinden het nog steeds spannend wat het bij de stad, hoe deunen wij de lijn weer. We zouden daar zo jaren. Dus mooi voorin, alles onder controle. En die kennen eigenlijk eens even rustig houden wat er gebeurt bij de volgende klap. Want die positie heb je dan. Je hoeft net aan te vallen, je kan even houden in geval bij het tactische gebeuren wat in dit geval Wietse Heerskop doet op nummer 2. Hier hebben we een track and trace. Dat week een duo net, muzikantduo, hè? Track and trace. Accordeon spelen ze net. Ja, een mooi riedeltje altijd in een Lemse scootje. De dames track and trace. Ja, maar goed. Goed, Anneke Doter. Serieus gedeelte. Ja, mooi. Hier dus mooi in beeld, hè? Op naar boy 4. Iedereen positioneert zich weer. De jonge Jasper hier links in beeld. Die komt dus nou wel iets heger bij. Omdat ze in het duel hun plakje behouden worden.
Hier de streetbird die als eerst, het ligt wel aardig rond trouwens. Ja, maar, zo, en dat is wel ik even op inspet. Die ben ook nog aan het scoortje. En nou haast bezig pas aan de wien. En eigenlijk zoen je, waar nou de kop is van de snuit van de heerskop, al aan de wien wijzen. Alleen ze komen allemaal redelijk heeg wij. Dus onderhel je wordt ze op het moment dat je nou aan de wien lezen, woon je eigenlijk bij de tunnel lezen. Maar de bovenbolder ter richten van de boei. Ja, dan moesten mij te kennen. En dan raken ze hem dan net. En proberen met te dan is het wel een skierig. Mooi shot, ja? Dat iemand, je leidt op zich wel een god met kansen. Ziet ze broers, maar... Dan zit ik al redelijk dicht op een boei. Ja, red ik net. Het is nog een hele... Je bent dus nog een hele omwenteling, meidje, om uiteindelijk daar in die Annewiense lijn uit te komen. Nou, een scheepsbreedte ben je al kwijt. Vergis net, jongens. Die scoorten die ben meters en meters lang. 60 meter. Die scoorteman, die mutten, wordt die 60 meter inhelje. Ja, dat doe je net met mijn bochtje van 10 meter. Dus die moet ik legen niet. Hè. Maar dat jouwt ik aan het spul moet ik de rond te hebben. Deze gaat mooi. Jemte gaat mooi. Doe maar Jemte, omheeg. Doe maar. Probeer hem te rijden. Goed zo. Zo er is jaren. Ja, het is. Nou, maar de winst eigenlijk fut en het dak hem daarachter. De winst eigenlijk fut. De hichte wat een oor eigenlijk fut jouwt. En dat ben meters, dat heb ik rek in Dokkum draait zelfs terug. Die fut namelijk weer naar de Walta. Maar dat ben de meters die de Engelsman in de vorige wedstrijd op die manier wat goed maken heeft om dichter bij de Grote Pier te komen. Het kortste eenzielen, net ten koste van je snelheid, maar futten dadelijk zijn dat je in die Annewiense lijn uitkomt. Ja. Dokkum moet dus de aanvulling, die gaat in principe de goede kant op af het eerste raakbezoek, hè? Ja, en ik stuurboot goed uit. Ik gaan over, zou we dit shot prachtig zien kennen. Ik ga een stuk of 6 scootjes de stuurbootklap uit. Leidt voor de haan, omdat je dan 2 keer minder draaien hoeven. Aan de andere kant, wieder ze krek aan de andere kant. Dus het is haast even nieuwsgierig hoe gaat dat uitpakken. Je hebt de koopman, je gaat nou de bakbootklap in. Jonge Jasper, geeft mij. En dan zo nou voor de kop van Jemte het Lietse Famke als eerste Lietse A-scootje aansluiten. Dus die bloeit er gewoon heel kreeg tussen. En dan is het wel grappig. Hoe lang hou je dat vol? Met toch een eind minder oppervlakte. Hoe lang ga je daarmee mee van? En je voorin is het natuurlijk kniepen. Hè? Want de streamer die probeert wel die hichten te houden. En om ik vrijjaars verdraaien te kennen. Stel je voor, je komt er een stuurboot onder. Nou ja, dan heb je haast weer rug van de wei over de bakboot klap. Maar je wil graag de regie in handen houden. Dan kom je hier net bij de wal misschien. En de heerskopjes die rennen heeg. Dus ze draaien al gefut, hè? Ze draaien nou gaat Borat Labora draait, Wietse Heerskop draait. En dan zal het net heel erg lang duren, denk ik. Of ze denken, we gaan nog een beetje verder, omdat we de boeien niet keer heel kennen. Maar de juist hier dat Wietse ik vind de wien alweer mooi op bakboord. Ja. Dus die wien is misschien ook wel weer een beetje... Mr. Jimmy een mooie vlager in, vindt we een opsturen, die had een prachtig mooi opgerien. Die rint goed. Dan is het interessant om te zien hoe die ten opzichte van die bovenboei dan uitkomen haasten. Dat kunnen we hier op zich wel mooi even zien, terwijl ik de streetbarrière... Nee, die had de tracker misschien net mee. Die had de batterijen er verkeerd omheen. Maar ja, als je de Grote Geert, we hebben inderdaad de street bij de show net, maar de Grote Geert die is voor de rest van het peloton, die heeft alles onder controle. Het is maar krek even, hoe vier is nou de streamer trok een stuurboord. Nou, dat zou waar, zo werden even in de beelden opvangen, want trekken deze doen ze net aan in het wielst. Fietsje neemt ik nog wat aan, hè? Zoals die mooi, die jonge Jasper. Ja. Mooi scheef op elkaar. Dus er komt nog, liekt het. Maar ja, we zitten binnen in het hokje. Maar we kunnen wel zien dat er dan wel wat wien nog bij komt. Dus het is al met al een prachtig schouwspul. Ja. Hier het Abbegeerste scootje achter de westenwind. Daan van der Meer. En dan zien we de welvaart van Jibbe van der Veer. Die gaat de bakboord. Die kiest dus de andere kant weer. Hier hebben we de streetbird. Skip zonder roer in beeld. De kaprenner. En dan is het wel eens keer een goede avond ten opzichte van die bovenboei uitkomt. Van Heerskop. Dat is nou even de crux van het verhaal. Waar leidt ten opzichte van dit veld, waar leidt de streetbird? Nou, dit is in elf. Eigenlijk hetzelfde verhaal als vanmorgen maar even, hè? Ja. Een kopgroep van een man of 3 of 4. Die kunnen vrij varen.
Sjong eens even. Dan is Ja. het nieuwsgierig. Ja, dit is een groot gat. Dit is tot de klap naar de wal hartstikke best geweest. Want die moest zien hoe slecht die stuurboordklap daarachter is. Oftewel, hoe goed je had het krek wie aan die kant. Ja. Zo minder dan ook. Ja, volgens mij, als ik het goed zien heb krek, moest het dokkemerskuutje moest uw stuurboord aan de kant. Ja, hier efficiënt Lietse Famke. Het dokkemerskuutje moest aan de kant van het Lietse Famke. Dus die zou als eerst draaien om een tonne. Dat is nou achter in beeld. Die kan daar misschien zien, maar die leidt onder het schuutje het Lietse Famke. Dus die zou hem op stuurboord opheljen. En wat je nou ook weer jongen, ja, dus wat ik al krek zei, hè, die wien is echt giftig als wat, rugs in beeld. Hoe mooi als Wietse Heerskop moest stuurboord het. Mooi is Jen ten opzichte van degene die onder hem leidt, die het hem nog net. Die krijgt hem nou samen tegen, kan het missen. Maar dan heeft hij zijn voordeel aan het iertje gaan. Ja, het is heel skifterig. Terwijl de Striesbero weer om een boer gaat. Prachtig. Hij gang, ja. Naar voren, je hebt Sjogget, die stekken de loert naar voren. Ze willen nou weer verder wien naar het stadskip daar, om het samen te zitten. Lat van de lap. En deze is fut, hè? Deze is vertrokken. Deze is vertrokken. Want Wietse Heerskop komt hier als het waar aan, maar die moet nog een keer draaien. Ja. Dus er zit nog een hoestag tussen. Dat kost ik wat meters. Maar dan heeft de Striesbero een gouden haal maken. Ja. Dan is het wel weer nieuwsgierig goed daarnaast. Dokkum die als eerst fut om een boei draait is. En een aanvalslagmeidje hoe die dan uitkomt. Hier de oren uit Labora, ziet ze Broersma. En jonge Jasper leidt erachter. Jonge Jasper leidt erachter. Dat is een heel verschil over, hè? Ja. Ja, dus dan kun je zien dat zo'n cruiserek, dat show je me, als volgers is het prachtig te zien. Hij leidt er iets mooier in dan vanmorgen eigenlijk. Nou ja, maar de wind doet leuk mee, hè? Die gaat in orde met 20 graden van links naar rechts. En als je in dat goede ritme zit en je pakt het op 2 keer, ja, dan kan je net zien varen. Dan is bingo. Maar het kan natuurlijk ook een keer zien werken en dan is de andere kant op bingo. Dus dat is minder leuk. Verder wien om, stak erin. Scoort, uitscoortje, helemaal uitscoortje. Zo rond mogelijk om de zo volle mogelijk wien te pakken. Dus ze scoort zo 4 mogelijk uit. En de vakker helemaal naast door de oorkant. Dat je zo volle mogelijk geprojecteerde oppervlakte krijgt om van de wien te genieten. In beeld, de Strietber, alles breed uit. En dan komt de oor uit Labora hier als tred om een bovenboei. Ziet ze Broersma. Keurig. Hegen maar een schuutje. En je ziet de gaten, hè, in het voorste stik. Een grote gaten tussen de eerste 4. De jonge Jasper. En dan komt hier Jim de Koopman tussen terug, denk ik. Ja, de K. Dus die het zijn positie wel redelijk houden kan. Dan wacht je wat mij betreft nog op Dokkum. Die komt je daar zijn rugs in beeld, waarschijnlijk. Dat is de beste wind. De beste wind, ja. Dat is Dokkum. Die had het. Die had hem heel best trouwens. Hoe stuurt het je? Maar wij komt eruit. Maar hij lijkt beter. Ja, hij lijkt beter. Dus het is wel even afwachten. Die had hem dus uw stuurboord nog een keer opzetten om uiteindelijk uit die hoeken te komen. Maar dat is juist een beetje afvallen. Dus zo kreeg ze daar met achter iemand langs. Achter iemand langs gaan. De jonge Jasper weten we dat hij daar nog aankomt. Binnen dan nog meer, of een beetje naar links kennen. Binnen dan nog wat meer skippen die daar aankomen. Hij stuurt ik alweer omheen. Dus... Ja, hij sluit hem mooi in de lijn aan, denk ik. Ja, nou keurig. Ja, nee. Jonge Jasper dus nou erom als nummer 4. Dokkum. Als nummer 6. De skeer valt dus mij. Dat hij best nog wel looskent. Die zo we achter Dokkum. Het Lietse Famke nog steeds er prachtig mooi tussenin als Lietse Aaskipke. Die houdt het aardig vol. Ja. En de grap is eigenlijk dat ik hier heb meeschouw dat de volgende exact hetzelfde is als bij de vorige. Dus, wat is dan een grap gedaan? Nou, dat er geen wisselingen in tijd binnen. Ja. Maar wat een verschil, hè? De afstand tussen de plakken ben groter worden. Ja. En, 3 gebroeders, Egen van der Hoef. Ja. Ja, klopt. De gaten worden groter en daarmee de verschillen en de verwisselingen ik wat minder. Dit is Daan van der Meer met de westenwind. Het logo van Amsterdam. En dan het Lietse Famke. Uit de Lemmer. De Lemmer. Altijd leuk. Mooi gezegd. Je komt daar niet op stuurboord tussen toch. Die had een probleem haast. Je vaart dus een voordewiens veld op bakboord. En dan komt Annewien, een Lietse aarskuutje tussen terug op stuurboord. En daar komt stuur dan een beetje omheen. Want dat hebben we al vaker even zijn in het begin of een uitzending.
soms ken je ik net alle kanten uit en me kan ik even er rond de jaam. Dus ze lost het keurig op. Striedber bereidt zich voor de gijp. En dat is misschien wel mooi als we de Striedber nog in beeld horen. Om te zien hoe zijn gijp in zijn werk gaat. De loert het bloeit aan de stuurboordkant. Die kan je een lei uitpakken. Omdat de stoot naar de rechterkant gaat, kan de fok op rechts bloeien. Dan gaat het zeil over naar de andere kant. Eerst een stuk inhalen, daarna de rest van het geheel erachteraan. Stiet de fok dan dadelijk al vol aan de andere kant. Het zeil sluit mooi aan en dan kan hij 60 meter weer naar binnen, want hier komt de boeien alweer in beeld. En dan ga je eigenlijk wegzien dat je met het bovenboldertje op aan de winse lijn en de spullen aan. Ik denk net dat ze het kwartier het helje, als ik het station. Maar goed, het is ik altijd weer, dat is trainen, inschatten. En opbakken inspiegelen wijzen. Alles met de plak, de lieren met de plak, de hals met de plak, de schoort met aan, de vak met aan, het zwet met op die het weer in het wetter. Zo komt alles bij een start en bij welke bovenboei of benedenboei dan ik. Alles komt weer samen dat klappen moet als hij een plaatsje. En je eerste even dat hij hem even omheen stuurde om de jongens daar rond te gaan om het zaakje aan te loeken. En als je even omheen stuurde, verlies je geen hechten. Dus je helpt je bemanning even en je let er net te volle lezen in die hele manoeuvre. Terwijl je eigenlijk wat aan de letterkant winnen. Maar kleer, dat gaat op die maar manier. hier werd hetzelfde eigenlijk als de eerste wedstrijd. Je hebt de ronde. Je wordt eigenlijk net futje aan, maar je wordt er net op gestraft. Ja? En dus hier, de Striedber nog steeds net in beeld. Dankjewel jongens voor het meenemen van de track and trace. Maar de grote keer is nummer 2. Nou maar boei. Die zal ik keurig mooi wezen volgens mij. Ja, beter. Daar komen ze aan. Ja. En dan is de vraag, kan hij misschien op hichten? Ze had de Engelsman dat in de eerste wedstrijd doen, kan hij misschien op hichten iets goeiemeidje van het gat wat ze hebben. Het is niet bekend gewoon wel mijn gang varen bloeien. En Jens, hij krijgt hem ik nog heel best hè, Striedber nou. Ja. Dus dat betekent dat Wietse dat daarachter Aasten ik al krijgt, altijd nog in een beter aan de minste lijn zit. Zou die overwegen om eventueel de aanval te kiezen en de shot de Striedber omheen gaan, ja, dan stel je dat weer even uit. Want dan vaar je eigenlijk de verkeerde wienbaan in. Dus we zullen aanzien wat er gebeurt. Hier nog even een blik op de bovenboei. Dat zal de broekophouder wijzen die er nou omkomt. Broekophouder uit Jester. Maar ik een Lietse A-scootje die aansluit. En de actieve vloot die de actieve vloot van de Lietse A in stand houdt. Dus dat is mooi om te zien. Ja, jongens, wij hebben even na een pauze, zoals je me jaren, maar het is net minder... Lullig maar raak. Ja, jongen, raffelige bek zo wat, maar dat is niks. Het is voor een goed doel. Nee, dit is prachtig, jongen. Want IFK's TV, hè? We binnen er, hè? Ja, we binnen live. Ja, we kennen nog maar een keer benieuwd. Ja, een livestream, jongens. Alles prachtig mogelijk maken. En straks hebben we toch met je dan genieten van een prachtige Zielday. Wat kleine terugblik, wat stroef begon. En even wachten op Wien. Nou, we leveren toch mooie en toch ik wel spectaculaire leuke beelden op. Dus dat is altijd goed. Je ziet een protestvlaggen, ja, die hebben we natuurlijk net in beeld zien wat er aan de hier. Vaart ik wat naar parcours. Ja, het een aardig hoe zielt ligt het. De opstekker, maar uit de opstekker er nog wel op, maar wat er gebeurd is u net bekend? Nee, nou is er natuurlijk nog een item, hè, dat, ik weet het dat de jongens aan boord van de Striedber, dat ik zou ervaren van... net dat ze er vlak op zitten? Ja, ze weten wel, want ze winnen helemaal bij de pin. En dan is het maar krek, gaan ze nou wat oer of net? Nou, wat zal daar eens beleven? En dat is zoals we zijn. Misschien kunnen we erachter komen. Ja, dat is even een eigen interpretatie. Maar we winnen, even voor de duidelijkheid, helemaal onderop een line. Gunstige positie. Alleen nog de Siels de Wol naar een voeken van Tiert en Romteta. Onderop een line leidt op een gegeven moment een boei.
Nou, die boei daar hij met de meidje. Ja. En op een gegeven moment is er rond op. Dus als het hier dik op is, dan dan kun je... En dan kan het uit. Dan moet je wel omheen. Hè? Ja. Het lieken wel wat krap te wijzen, maar nou ja, zoals jij nou we dat eventueel bevestigen kennen, de ja of de nee. Vrouwtje giet voor de bakboordklapper in. Die probeert wat. Je hebt het abegeerste scootje. Rugs in beeld, die het zult leren in de midden en de welvaart op rugs. En daar zit de WK. De Breibek, die komt er nog achteraan. Die wie dus te betiert staat is Romgung. Dat is de laatste grote scootje ding, hè? Ja. Maar die heeft dan wel klauwen om er terug te komen. Hè? We hebben het krek ook niet in. Je hebt wel mij met een meidje dan. Ja. Het is natuurlijk wel een mooi shot. Dit komt allegaar in elkaar met fjouwer sticks. De welvaart heeft het binnenste plakje. Dus die heeft de ruchten om die boei als beste te onderheljen. Dan het de WK's in ruchten en dan de buitenste twa. Dus dat is maar kijk even hoe dat zich redt. Nou hier ik weer van die shots, ja, daar kun je wel aanzichtplaatsjes van nemen. Terwijl ik krijg dat wij het zissen maaien. We kunnen inderdaad bevestigen krijgen van boven dat de striper, maar ik de 3 gebroeders een valse start hier. Dus dat klopt wel. 3 gebroeders heb ik net in kaart bij die lei. Van mij zit hij midden op de lijn. Wie een treien te betiert, de WK, de Breibek. En uiteindelijk dus de striper en de 3 gebroeders, Ege van der Hoef. En dan is het natuurlijk hartstikke sneu. Alleen het is al in de game. Het is nog fantastisch de eerste. Hier is die kanon. Zo, daar is het door, hè? Het kanon. Ja. Het kruid nou droeg. Het mooie reefje erin. Die denkt, hoe komt mij hier net? Maar dan zullen we de striper ik alweer aankomen in hetzelfde shot. Dus die, de verschillen die krek heel liets wie in de rakken, die worden nou nog sneller nog lietser. Omdat je bij een mix van lietse A en de grote skippen te meidje hebben. Ja, dit vertekent misschien. We kunnen dan nog wat gauwer inronnen. Dit vertekent misschien een beetje het beeld. Hè, maar, hier zo stik mooi de stroken hè, op het wetter. De schuimlagen die zich wat vormen. De golven en de bewegingen van de skippen die ze tussen het rosjoest. Zo hebben we toch... En de zwarte plakken, hè? Dat is in midden ik. Dus gewoon een zwart plakje. Alwel. En dat is wien? Nou ja, de wien jouwt een bepaalde weerstand hoe het wettert. En let wel, als je zwart vlak joggen, dan is de wien daar al geweest. Ik heb het nog een hele beetje zien en dat tweede scootje van bakboord, daar gaat de krek achterlangs. Maar hij krijgt er nog iets van mij. Dus als je een zwart plak op het wetter jost, dan is daar wien en ik al wien wees. Dus daar eigenlijk moet je aan de voorkant van de zwarte plak komen. Ja, hier in het midden van het beeld jost het werd. En daar hebben ze algemeen de dealen. En als je daar weer op anticiperen kennen en je voordeel mee doen kennen, dan kun je daar de winst mee pakken. En dat is een wezenlijk onderdeel van Ziel. Ja. Daar sluit ik me volledig bij aan. Jawel, hè? Ja. Mooi. Nou jongen, dan ben je hartstikke blij mee. Ja. Hier, ja, ziet ze. Ziet ze Broersma. En daarachter de Lietse A deel, laatste deel denk ik haast. Nee, 4 skippen achter elkaar. Ik heb het mooi kennen. Ik ben in de andere Wiense lijn. De Wien aardig rom op die kant. En dan is maar krek even weer hoe dat zich vertaalt naar Aarsen, naar een bovenboei. Je hebt wel wat een wedstrijd in een wedstrijd, hè? Alleen nog het Lietse Famke die hier het kanonsje. Nogmaals, mooi reefje erin. En de strieper met zijn grote lappatuur. Ja. Die giet alweer in de appelflap, in de driehoek. Ja. Dus die veegt er aan gang bij Del. Wietse moest dan een klapje meidjes, hè? Ja, en zo dacht ik dat de Oor uit Labora dan weer dichterbij komt. Hè? Dus even in een tussenklapje. Ja, dat binnen 2, hè? Binnen 2. En in Tiert en rond scheelt dat... Dat ben 2 keer overstart met nervus. En dat is altijd... dat verspillen ze altijd mee. Want hij rent echt wel in. Nou. Ja. Zo weet ik dat het Bob nog in het wetter is. Hier maar wel u kennen. Jawel. Om minder weerstand. Ja, dat zeg het jet. Hier eromheen. Prachtig. Ja. Dan luisteren ze dus zelfs op de scootjes. Hebben ze dus de livestream aan. Dat is onvoorstelbaar. Het is onvoorstelbaar. Je weet het net. Je weet het net. Maar mooi, dan krijg je dus wel weer... Streetbird is wel in principe wel fut. Maar dan krijg je iets maar die dichterbij komt. Een vrouwtje probeert het toestuurboord. Nee, we zien hoe dat uitkomt hier bij de boven. Dan kunnen we de blik wel even op de bovenboei houden, wat u betreft. Hier, dit is dus de 3 gebroeders. Ja. Die is dus... De betiert. Je ziet het nog net, maar die is ik de betiert staat hem dus. Ja, dus gewoon trossielen. Ja. En dan jooi je het wel. Ja.
Je weet het natuurlijk nooit, maar goed, wij hebben nou in dit geval bevestigd kregen. Nou show je wordt dat het Bob een zwit wat steunt, maar dat heeft wij meer te maken met dat je het skip zo rug mogelijk varen willen. Dat het... En de jonge Jasper met de achterdel. Ja. Maar dat je het skip wat ruchter varen willen en dat de zwirte van de zwitten eigenlijk ik voor een stukje balans naar wij zorgen ken. Dus vandaar dat het bovenzwit in dit geval wel wat del wie. Net te volle, met de wetter eigenlijk nou een beetje rijtje is oké, maar het moet er net terugslepen. Ondanks dat het de betiert weer, Eger heeft een goede cruise ik vind, want die gaat van 8 naar 4. Dit is het schaatsen van vroeger, hè? Daar rollen het erbij. Ja. Boekje gescoord. 24 liter blank. Mooi. Mooi vlak. Eigen de boog. Afbouwend schema het er. Prachtig. Wil dus om mijn bovenboeien en zo show je dus, ik op binnen zitten betiert. Ze moeten het zelf met mijn green schatten. Jonge Jasper had er wel eens van aan. Die moest er achterlangs, maar goed, zolang het iedereen een wedstrijd ziet en denkt dat er mij doet en de vierde net al volgt, dan ontleend wordt, dan ziet iedereen gewoon terug. Dus dat in dit geval ik. En dan had de jonge Jasper in dit geval de aanval op de 3 gebroeders nog net oprijden kent. Ja, maar we zijn het vierde gids achter in beeld. Steeds het Lietse Famke weer heel leuk meevaren. De Dokkum is hier op stuurboord. Dokkum weer dus hoekje. Het is haast een kopie van Drak. Ja. Maar de Dokkum is, misschien had hij er die varen mooi aanvallen. Dat vind ik mooi om te zien. Dat is bijna ik word daar vertrouwd. Jawel, herkenbaar. Ik was een man die al jaren ik in de 16 kwadraat zijn wedstrijden vaart, brio races woont, dus op alle vlakken actief is. Wel grappig om te vertellen dat wij misschien iets verhaaltje Friedenberg in 16 kwadraat. Nee, dat is een ander verhaal. 16 kwadraat wedstrijden hadden op een Snitse Mar. En dat wij met een Sagui als voltallige scootje klasse bijna aan de start stonden. Met ex-skippers of skippers of bemanningsleden. Dus het is echt wel heel leuk om te zien hoe dat er om elkaar heen gaat. De kruisbestuiving. De kruisbestuiving. Ja. De man van Dokkum. Leuk. Mooi debuut. Keurig van Willem. Ik komt Lietse Famke met even mij een opschitter azen om het tonnen. Hebben we nog net in beeld. Maar dat show wij even uit een eeghoekje. Je ridder. Ja, hij redt het. Mij dus. Let op jongens. Houd net door, hè? Niks rijtje. Helemaal niks. Net door. Geen geek, geen scoort. Mij niks rijtje. Nou, en hij ik denk dat het lukt is. Hij rijdt ook niks, denk ik. En dan wordt zoek het ontkennen. Ja. Vet dadelijk uitsturen. Mijn adviseur, Liewe Bergstra. En dan gaan we weer even een trek en treis. Dus je dacht ik weer dat het hele soortje eigenlijk wel weer aardig verdeeld is, hè? Hoe de mar. Ja. Nog een aantal jongens die dan bij die bovenboei daarop uitkomen kennen. Lietse Famke, de Breibek zit daar achter de westenwind, dus Lietse Famke, Lietse A bloeit dus. Ja, bloeit aardig aan pikken, hè? Op 2 grote skippen. Dat is dat wel grappig. keurig, hè? Ja. In het allereerste schuitje. Henk Frankenaar in bemanning. Show ik dat er een vlaag is. Spul weer aan. Het is een werkje. Nou, ik ga stromen. En hier dus, het Lietse Famke voorop nog in het groepje. Die had de Breibek erachter. En Daan van der Meer daarachter. Ja. 2 grote jongens. Bloeit het aardig voor. Dat is toch knap en leuk om te zien. Ja, dat is heel knap. Hier is een vervaagd Heerenveen-teken. Het station, maar dat in de binnenbroek ophouders. Ik vond het grappig om even te vertellen dat qua doorloop van materiaal en de bekostiging van dingen net overal binnen budgetten om of naar je zeilen of naar je gaffels of wat ik maar aan te schaffen. Ze vregen de man van de broekophouder dat er een mogelijkheid weer om een brukt oorzeil van een groot schip aan te schaffen. En wat de mogelijkheden weer? Wat de mogelijkheden weer, maar dat hebben ze in de vorm van Heerenveen van een zeil die eigenlijk net meer gebruikt was. Nou, dan kwam de vraag bij u, in dat geval aan die, dus Jaapie, om te zeggen van, past dat erop? Nou, dan begint het te meten en te rekken. Ja, dan met hout ken. Iets A, grote verhouding. Zoals je hem misschien wel weten, of misschien ook wel net. Elk schip heeft een zeillimiet.
En nou ja, dat is dan verdeeld uiteraard in de oppervlakte zeil en oppervlakte vak. En in de regel is dat de SKS, nou ja, grotere zeil, gemiddeld wijd, in ieder geval ten opzichte van de Lietse A. Dus in dit geval moest er een hoekje ouw bij de Reven. Nou ja, dat is het minste plek om ergens wat te verhoren, of het minst schadelijke. Die hebben een hoekje ouw, er zit het waar even in en ze moesten erbij houden. En dan moest je ouder houden, hè? Nee. Nee, maar om eraan te gaan dat het verschil best wel... En als je dan toch wat aan het zeil vermijdt je, dan is dat een van de weinige manieren dat het ongestraft redelijk makkelijk nog ken. Dus dat heb ik die in. Nou, en dan ben ik nog maar een vakje bezig. Dus dan, om eraan te gaan dat die materiaal wat net in gebruikt wordt, dat het gewoon best wel leuk is dat dat voor een oor toch weer bruikbaar wordt. Ja. En dat je met elkaar op die manier toch zo vol mogelijk alle zeilen en vakken die er binnen, ik wil wel bruiken vol. Ik voor degene die het budgetair misschien iets minder op streking heeft. Ja, en dat lijkt dan toch ongebruikt ergens. Jongen Jasper hier voor de drie gebroeders. Dus die hebben ergens hij ze hem pakt. Ja. In een romwiensrak. Dat is toch wel... Binnenkant boeit, denk ik. Ja, hij zit er misschien tussen terug. Hij boeit rijden, denk ik. Zodat hem binnenkant boord kan. Dat is toch wel grappig. Normaal zie je toch wel de wisselingen van posities in een cruiserak. Of helemaal van de wien, maar net heel vaak in een romwiensrak. Ja, dus de strier op het eerste plekje. De Harpenhavel. Verschillende hè? Dan. Ja. En Striep doet eigenlijk steeds wel een beetje hetzelfde. Hè? Die rost hem rust de hoek in. En dan, en dan hij wacht het wat noord doet. Nou ja, als je net regen als nummers 2 en 2, dan is er voor de Striep geen enkele reden om voorheen te gaan. Dus je krijgt ze 4 terug en dan kan hij ze niet één keer de bovenste tonnen. Voor het laboren krijgt hem heel min. Wie haast een seintje zoekt hij zitten om de bakboordklap in te duiken, maar kleer. Bij Short van afstand. En wat vindt die man nog heerlijk zielig dan? Ja, mooi vrij. Nou, dan hadden Wietse daar misschien nog de meisje met het kanonnetje. Die wil de strieper over indraait naar de bakboordklap. En je zorgt wel onder de wal, daar is er net verkeerd op bakboord. Dus Wietse Heerskop maakt het misschien die klap ik helemaal lauw. Om de wiek achter het kanonnetje te krijgen. En dan de bakboordklap in te zetten. Liek het ik voor dat de wien weer een beetje oude is. Het is net meer... Nee, een beetje nuddelijker weer. De bakboordklap is weer wat heger. Extreem of dikke poesters erin. Nee. Alhoewel, komt krijg bij de street weer een mooi vlaagje in. Ja, die kan het wel hebben, Jens. Hè? Wel hebben. Die ziet mijn Wingra 4-6 nog maar voltuur. Dus die hebben wel een formule uitgevonden dat het schip in ieder geval lang met wiensjouwen kan. Ja. Hoe meer, hoe beter. En die hadden rond, hè? Noorweg koersboei, alle vrijheid. Ja. Dus dat vaart heel makkelijk en lekker richting verschillende eerste plak. Maar goed, dat telt dus net. De cliffhanger, ja. Telt dus net. Nee. En zoals ik zei, hè, Wietse die pielt hem naar de Walta. En die zet nou de draai met mijn rekkenje. Moet ik haast wel, want dan lees ik wat boordjes. En toch is het een skerig zoeken ze bij aan boord van Wietse. Dat ze terug, hè? Bedoelst? Achter een zieljacht nog langs gaat. Terwijl wij een hele hoop... ja, ik zet een beetje zachter. Ruizen balanceren. Maar die is nog achter een... Zoenen ze wieten, dit is wel interessant. De streetbar hellen dus de boei net. En dan is de vraag dat Wietse, die is wat verder terugzielt, die gaat dus proberen om hem in één keer bot te heljen. En dan krijg je haast het zien gestelde. Ik hoop hier is het god vrij grut. Maar dan krijg je haast het zien gestelde verhaal dat nou de streetbar nog 2 keer draaien moet. Ja. Dan krijg ik even een vraag, die zet hem nou weer in trouwens. Ja. En dan komt hier dus Wietse helemaal uit de wal. Is helemaal tot de wal gegaan, kwam in de skippenchen hier. Die had hem helemaal aanmaken. Als je green in de tapke in de nest, het is, je kan er wat van vinden. Ik vind er wat van. No? Ja, het is green. Ja. Dat vind ik heel duidelijk. Ja, het valt op. Ja. Hoe vies hem net mooi? Nou, weet ik net. Goed. Goed zo. Dan is het nieuwsgierig om te zien als ze misschien nog wat dichterbij komen. Maar goed. Want dit is eigenlijk wat ik secret bedoelde. Hè? De wal die keert nou het cruiserak.
Dit is die wal, hè? En nou just inderdaad, wat ziet zijn broers mee doet, Safir mogelijk, Sjogert zit ze wat in een rijden, maar hij wil die bakbordklap Safir mogelijk terugzetten om hem te helpen. Nou, je hem Sjogert wordt de woordenskip, maar je komt daar nog in onder, die moet nou hartstikke druk tussen terug. Dus en die maken hem niet helemaal lauw. Die zitten onbewust midden in het spektakel, die jachtjes die er is. Dus dit is wel even interessant wat er gebeurt. Ik denk net dat het God dichtvaart, Wietse, maar hij zou wel eens een beetje dichterbij komen kennen. Zullen zij misschien in de gaten hebben of Sjoen hebben waar een strijdber in een startpositie leidt? En als je Sjoen hebt dat zij onder op een linie is en dat je denkt, goh, hoe komt dit? Dan moet je de risico's in kennen meer zaten nemen, hè? Nee, dat weet je net. Dat weet je toch van me net. Als je het nice simpeltjerik bent, dus ja, je mij net hulp minder van buiten nou, hè, maar ja, je weet het net. Je weet het net hoe het, wat er zich aan boord uitspeelt. Terwijl de strijdber al wel weer om een boei is. Ja, ik zou krijgen wat de jongens gooien door gewoon een eigen wedstrijd varen en dat oor is weest, ken niks met het waan. Je moet gewoon terug varen en focussen en afmaken, binnenhalen en dan zul je letter wel weer. Nou? Ja. Zullen ze eigenlijk alle keer tussen 2 en 3. Ja. Ziet ze het hem nou wat heen getropield, kist ik zien. Nou, die heeft hem nou wat verder de wal in Joetst. Dus die kan hem de bek vol aan. Dus ik kan mijn gang naar het eerste merkteken taart. Bedoel je mij, de bek vol aan? Ja. En dan en dan kan er de Wietse die me toch iets kraler zielen om daar te komen. Nou, maar de bek vol, dat betekent gewoon... dat je gewoon vol op snelheid, op druk varen. Zo, een Wietse moest een beetje kniepen. En ook een beetje onrustiger. Ja. En de oren varen daarachter op snelheid. Maar qua positie is het natuurlijk dik voor elkaar hier. En geen enkel geen centje pijn. Dit gaat helemaal goed komen samen. Nou, dan zul je hem achter, die misschien nog wel nu daar en daarachter. Ja, dat is nog leuk om even in de gaten. Me kan er wat. Nou, als je hem krijgt net aankomen, net aankennen hoe bakboord, dan heb je op een waarom-reis hoe stuurboord al ken je een probleem hebben. Maar het is wel de 3 gebroeders die dan Jim de Koopmans hier bijna het. Dus die pakt per rakje pakt hij toch een schipje. Dan wilde de jonge Jasper iedereen eens kwijtraken en dan komt er Jim er toch voorbij. Terwijl we hier het komt het kanon maar even tussen droog die leidt. Dus hoe stuurboord. Ja. Die jonge Jasper die komt hier dan als volgende. Dit is Sietse Broersma als nummer 3. Ja, dus even opzommen nog Strijdberien. Heerskaptoir. Wietse Heerskaptoir met groene top. Sietse Broersma, Oorrijd Labora, Treien. Wie hebben we op jou? Dat zal de jonge Jasper weer, maar die had ik al lastig. Zo, en daarachter... Ja, die kan al draaien. Zo. Draait al. Tegen die draait. Die helpt hem net. Dit werd ik nou wel nieuwsgierig, jonge Jasper, dat die hem dan nog wol helpt. Hij had verder in principe van niemand lest. Maar dan komt er ik onderuit. Ja, het is wel even leuk als we dit shot horen kennen. Dan had ze mijn opstekker dit helje kennen. Of dat ze toch van heel iets klapje gaan. Maar goed, zij hebben in principe de ronde ik wol. Dit is mooi shot, jongens. Prachtig in beeldbracht. Prachtig in beeldbracht. Dit is dus de opshitter, zoals het niet wordt. Gewoon het skip. Ik vind dit wel de opshitter van deze dag. Ja. Ja? Dit is in lijn. Je gaat net woensdag. Je liet het schip op zijn massa en op zijn snelheid die er het, laat je hem gaan. Je loekt de fok alvast bak. Om het schip te helpen. Kop weer naar beneden te drukken. En je door de grutschoot uit. En daarmee keer je dus de fok. Met de fok het schip. De grutzeil. Daar zit geen druk meer in. Dus hij draait eigenlijk op het voorzeil. Zeil. Ja. Keurig pielen ze maar om. Het kanon, die krijgt het wel wat regen, denk ik. Die gaat nog een keer oestag zelfs. Nou, dit kunnen we de popcorn er wel bij pakken. Want die leidt in principe op stuurboord, maar dat mij net. En die gaat de boei ook net heljen, dus ik denk dat dit liet toetsen. Het hem al haast. Ja. En dan komt er 3 gebroeders daar worden in vegen. Daar moest ik erom te verjaan, dus hier geen keus. Maar zo het pedal ik het was achter. Ja, die leidt er worden we geen. Jimte leidt Jirik. Ja. Nee, Dokkum. Nou, Dokkum is... Maar die had nog een gankje. Dokkum is denk ik blij dat het kanonsje daar leidt, want dan... die drukt de boei een beetje op de side. Dokkum daar net op. Die toon ik over een beetje waarom. Dat het aan de krappe kant is.
Is het prachtig zijn. Leidt wel helemaal, Dokkum leidt helemaal als Nederland. Even het zien tellen, jongens. En famkes. En dan gaat hij weer. Het kanon leidt dusdanig achter Soensrino naar een rondje draaien. Dat hoop ik net wel. Zo kan het wel. Dit is mooi in beeld. Het is mooi in beeld gebracht. Het is mooi in beeld gebracht. Dus de Dokkumers. Dat is keurig, hè, Willem? Willem is in de debuut. En dan mis ik Jim dan nog. Ja, die komt nog. Die komt hier achteraan. Ja. Het begint dus bij verder wien. Dat is nou ik dat de K eigenlijk fundamenteel deel houdt om altijd even ken de binnenkant boeiwet te pakken. Dus de linkerkant horen van Dokkum. Dat betekent dat zij de binnenkant boei hebben en de rugten hebben om daarbij te kennen. Zo weer de WK even zo goed. Ik kan weer aansluiten. Dus die komt binnen toch wel weer aardig bijkomen. Ja, die heeft een mooi gat dichtschild. Die met hier achteraan, dat goeie is aardig. Die komt direct wel in beeld. Ja, je bent... Westenwind. Dat is de laatste grutte. Cameraman. Ja, hier hebben we de WK al, zit toch? De WK al. Ja. Keurige aansluiting. Die is het ervoor een schild. Keurig. Nou, zo verder Wien show met mooi meesken. Prachtig in beeld. Het is overzichtelijk. Zit je in daar wel wat rond ertussen. Dus dan kun je de dingen doen die je graag willen. Je wordt er net de onvoorziene situatie beïnvloeden, dus je kan dat rustig beschermen. Het zaakje weer even in de track and trace. Nog steeds zonder Striedber. Ja, nou ja. Of hij ze de 3 gebroeders Rigwood helpen, dan hebben ze misschien wel... oh nee, die hebben dan wel. Ja. Dus nog even samenvattend van nou het begin. We gaan 3 valse starten. Individueel vals, dat wie de WK, de Breibek, die hebben we omgaan, keurig netjes. Maar daarbinnen dus nog 2 wees die te betierd wien. Dus Striedber en de 3 gebroeders Eger van der Hoef. Net weer omgang, dus die krijgen haast een te betierde start, een OCS. En dat hebben we sneu voor in ieder geval de Striedberman, maar die... als je dan de eerste haast binnenkomen, dan is dat extra zoer. Ja. Maar goed, het is wat het is. Het hoort erbij, hè? Al in de game. Nou, ze variëren wel mooi richting het eerste merkteken. En nu heb ik de indruk dat het Wietse er net zo heel veel meer achter zit. Krijgen we haast nog wel een grappige tussenstand, hè? Nee, 2 wedstrijden. Dan hebben we heerschopjes? de ene heerschop in de ene groep. Ja. En de andere heerschop in de andere. Dat is Sjerre genoeg. Dat zal hij die dat wezen. MM. Michel leidt er al een... Ja, finish leidt erin. Rugs in beeld met Michel. Tinkertwol. Dacht het Ja, verdikken. Ja. Kijk, even we zo'n voorgevoel. De finish. Vullen dat aan je wetter soms, hè? Ja. Nou, dan is het... nou, dan is het bereid had de reactie van de Striedberman... had ze door die finishlijn gaan... Als ik het toen verbaasd binnen, of net. Tinkert has net. Hier dus de groep daarachter. Wietse Heerschop, de Oorheid Labora en de jonge Jasper daarachter. Nou, dat zal in zijn volgorde... Net zo vol verrooien. Verrooien, tenzij er nog iemand een aanvalslag doet. Maar dan zoals het Chen dat de rest denkt, wist wat, dood dat dan. Ik in mij, want ik ben wel blij met mijn plakje. Juist. Ik denk als eerste zoek ik de jonge Jasper dan wezen. Want je leest toch de herden van die treien. Dus als het een moment is, valt er nou ik onder. Dan zoek ik ze van... ik zou hem haast helpen. De wimpel er toch aardig rom op, hè? Dus die wat op heel wien. Ja, klopt. Dus dat is vaart. Ja, nou heeft het in de gaten. Tja. Krijg je maar heel... en nog eens draaien, nee. Ja, de beste stuurlui, hè? Ja, nou ja, dat is wat heel mooi. Ik heb mooi zijn. Giet de stream bij de bikeboard verdel? Bloed even steen. Nee, het is een oor, denk ik. De doeken van Martana. Ja. Dat is de laatste van deze groep. Een lietse aanschuutje. Kijk, het vrouwtje al. Die is zo wat mooi in. Hey, kijk, spektakel. Ja. De welvaart. In de slag met de opstekker, de dubbeltjes gooiers. Ja, dit... Hoe lang kun je dit volhouden, hè? Ja, dit moet nog steeds voor rijden om hetzelfde boei nog. Dus dat is helemaal nieuwsgierig.
Ze moeten wel vrij van elkaar bloeien, dat is wel even een dingetje. Het wordt hem net. Het wordt hem net, nee. Het wordt hem net. Ja, dat geloof ik net. Dat ik net de grootste moeite om hem vrij te zielen. Nee, dit is... Maar misschien denkt ik, ach ja, mooi verhaal. We nemen alles mee. We nemen alles mee. Ja, nee, soms kan het mislukken, jongens. Dat is het ding, hè? Als er wie verroert en je bent iets te skraal richting een bovenboei en het verroert wat, ja, dan is het soms gewoon wat het is. En dat is net leuk, maar... Wat mij wel benieuwd is hoe, als de regie en mij luistert, hoe vier de streamer bij de finishwij is. Want dat zal Aasten wel eens in beeld komen. Je bent in beeld. En dankjewel. Bora Labora. Dat is, ja. Dat is een peloton. We zoeken de streamer. Ik word in beeld, joh. Jim de Koopman, zie ik in het cruiserak, die kiest de Marine voor een bakbootsklap, de Marine. Ja. Ik krijg even een vraag, Jos de Ruts boven in beeld. Ik weet dat er wat meer wind komt. Maar ik krijg even een vraag weer hoe dat daar uit die hoeken uitkomt. Er leidt aardig meer wind, hè. En diegene die dat ook bakboord in die hoeken leidt, die ik heel best. Dus ik ken de klap van vrouwtje wel verdedigen. Alles op aanval, laatste rak. Ja, nou, wat hel ik aan, die lissenmachine treien eigenlijk nog wel redelijk pak bij elkaar. Dus jouw geluk een kans. Daar zit nog wel wat in, ja. Zo, daar komt ik wat wind uit die hoeken. En aangezien de finisher dus ik al inleidt, is het ik een... Shannon Wien, daar leidt Jens, daar links. Dan zien we toch dat de opstekker boven in beeld toch... die krijgt de boeirekken in het verhaal, dat ze zoals in mijn kroonlijn... Dat die toch nog even een rondje draait. Nou ja, dat is dan wat het is. Maar de web in de koprinners. Ja, hoe zou het voor in de wedstrijd liggen? Daar ben we zeer benieuwd mee. Jongen, in ieder geval dat je wien leidt. Ja, daar ben we. Prachtig. En daaronder leidt Wietse. Ja, Wietse. Dat is Wietse. Maar ja, dan Striedberg het in de macht. In die zin leidt hij mooi boven. Verdedigt mooi. Dus in die zin niks aan de hand. Jonge Jasper daarachter in beeld. De doeken van Martena, die moet je nog even achter. Wietse is op langs. Dan krijg je haast wel de grappige omstandigheden dat de doeken van Martena nog om de boei moet. Maar dat de rest naar de finish gaat, dan hoop ik dat al ik nog bij mijn groet. Ze kennen beide de finish net aan, Jens, ja? Nee. Dus ze hebben beide een klapje meidje. Nou ja, dan is het het bovenswut in het wetter om als mijsteun van gewicht nog mee te nemen. Iemand voorop, je houdt naar de koers aan. Rug terug, rechts zo die gaat. Shot naar de vak, shot naar de wimpel. En contact met de stuurman. Nou, dan is het... Fietsen draait en dan zullen we de streetbreak verdraaien. Die denkt, jongen, er komt mij het laatste eindje net weer voorbij. En als de streetbreak er maar boven bloeit, dan houden ze de macht... Altijd tussen de boei en de zinstand erin bloeien. Nou, ja. Hij geen enkel risico. Zit nog wel een beetje verschil tussen. De Orad Labora ook nog aan, hè? Ja. Die had hem dus in de hoeken nog wel redelijk aan. En nu komt het grappige feit. Ja. Orad Labora, die leidt wel een bakboord. Maar die kent trust worden. Die kent trust worden. Dit is interessant. De enige kan die daar nog eens een keer de hoeken in peren. Dit is interessant. Dat de al weer draait. Dit is interessant. Dit is interessant. Dit is bij de finish al, denk ik. De Orad Labora, die heeft meer wien. En die heeft al je bent tot waar, die kennen hem al langzaam meest worden. De shot van de finishlijn krijgen. Misschien met ons jongen de hoeken net helemaal goed. Dan zal de Orad Labora zul je hier ondertussen nog terugkroepen, denk ik, hè? Ik denk dat we nou eens wat jedden. Ja, daar jedden we de toeter. En dan hebben we duidelijk de toeter net jet van de streamer. Uiteraard, eens. En dan is Orad Labora... Orad Labora wint hem dus. Die had hem gewoon verrassend. Het is een prachtige haal die in koelen op bakboord achter de streetber, maar vooral achter Wietse langs. En daarmee in zijn bakboordlijn nog opsnijden naar de finish. En dan je wil Wietse nog draaien moest. De gang bij de Orad Labora vertuten dingen het om maar een mooie Fries wat er even niet te slingen. En krek voor dus. Ja, en de streetber dus geen toeter. Nee. Dus mooie potshield, maar uiteindelijk geen uitslag. Orad Labora in, Wietse heerst op 2. Dan hebben we op 3. Ja, daar wachten we nog even op. Dat zullen de 3 gebroeders worden. Ja.
Maar die is ik vals. Dus die tellen ik net mij, het is sneu genoeg. Maar Tissa, dan wordt vrouwtje 2, hè? Zie je weer, krijg je als maar 1 toeter bij die 2. Wat goed is. Ja. Nee. Zo, de jongens denken nou ik. Verrek, ik jij niks. Haasten met de jonge Jasper. Jonge Jasper giet je raasten en die zullen hem wel krijgen. Ja, het is jonge Jasper al op 2, dat toch. En dan de de man poesje Willem Kramer ja, op Fjouwer. Klopt, hebben de documents. Dat is keurig debuut. Geweldig zielt. Heel heeg hier ik. 2 ferm die vals binnen en dan pak het er lekker in uit. Dan kom je. Dus we hebben even samengevat. Oorred laboren in Wietse Hirsk op 2. Vrouwtje Meijer 2. En de ster Dokkum. Kramer. Je giet het tot de finish op Fjouwer. Ja, knap. Razend knap. Prachtig. Hij zal wat trots zijn, Band. Dan heb je een mooi debuut. Maar een nieuwe ploeg. Zal er waas een Jimte in beeld krijgen? Dat denk ik wel. Scott, hier is Jimte. Die is de WK, heren. Dat is ik. Ja, die jongens het hele beste haal die komt dus. Als die WK nou handig is, laat het hem helemaal knallen naar de finish. Tom maar jongens, gang. Beetje knikken op de scoort, beetje knikken. De wedstrijdzieler. Ja, dit is de kansen. Gas erop. De beste commentator, hè? Ja, maar nou, heren, dikke vlagen erin. Beetje vieren. Naar de finish daar. En nou de kortste wei. Nou maar omheeg. Ik ben even stil, meisje keer. Ja, dit is prachtig. Doe jongens, heeks op de finishlijn. Stuur hem omheeg. Net naar beneden, omheeg. Ja, dit is... Dit redden. Ja, dit is... Ik ken het net helemaal goed, Shed. Maar het is... Ik denk dan nog Jimte. De krek, ja. Jimte op 5. En de Breibek. Knap, je van de valse start. Helemaal waarom ging. En toch op het zijde plakje. Dus, maar net een beetje vals. Die ben echt aardig letter starten. Ja, nou ziet mijn man prachtig. Waar ik hem eens trots op je. Dan hebben we de eerste size binnen. Ik heb nog even zien wat je verder nog aankomt. We hebben Daan van der Meer nog met de westenwind 7. Daan van der Meer. Het kanon die moet nog... die moet nog Blakjom. Olympic nog. En dan hebben we eerder Abbegeester. Abbegeester, Scootsie, Henk Frankena. Litsa. En dan zit ik me toch even ernstig uit te vregen waar het Litse Famke daar is. Maar die is toch heel aardig bij. Die komt hier aan. Je zit er. Achter Daan. Daan van der Meer. En dan nemen we die nog even mee, denk ik. Ik kan nog krekken met die het. Dan zal het Lietse Famke winnaar worden. Net winnaar. Die wordt 8 op jongende. Maar die is de eerste Lietse A. Dat wel even een speciale vermelding wurg. Hier komen ze aan in beeld. Herke Boskma en bemanning. Als Lietse A, als eerste van de Lietse A. Waarschijnlijk of wij joggen iets wat we nou net joggen. Want hier komt de Abbegeester. Ik nog aan op stuurboord. Maar dan gaat het Lietse van me op verdel. En het Abbegeer wil het naar voren zien. Ja? Krijg heb je nog. Dan zal hier het zijn voor de eerste Lietse A wijzen. En dan ben ik blij, hebben die weet ik. Dit is onze klasse, maar met naar zijn eigen groep zijn. En dan komt Henk Frankena hier als nummer Joggen. Nummer Joggen, maar nummer 12 van de Lietse A-klasse. En dan hebben wij denk ik een reclameblokje. Dat wij dus weer opmeiden voor de volgende wedstrijd.
Helemaal goed. Doen we het eerst even. Dit wie wedstrijd 12, her. Er komen nog een paar binnen, maar wij moeten ik weer even terugschakelen misschien al. Dus we gaan er eerst weer even uit voor een banaantje en een reclamebreak. En dan sjoggen we en jerven je maasten. Graag weer om. Bloei uw volgen. Tot straks. Hoi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. En het weer een hele spannende wedstrijd, want er zit behoorlijk wat onval in. Naast mij zit Romke de Jong van de businessclub van de IFKS. Romke, wat voor wedstrijd weer dit voor jou? Ja, dat weer een hartstikke mooie wedstrijd. Hè? Het is de tweede wedstrijd die we uitsturen op het IFKS TV-kanaal. En
Ja, dat is natuurlijk bijzonder om de hele dag zo mooi te maken van dit schip. En ja, we zullen een start met diverse valstarten. Degene die het voorop leidt, die heeft de hele wedstrijd voor niks vinden. Dat is de eerste zonde. En, we hebben toen de Strijdber. Ja, we hebben toen de Strijdber, ja. En daarachter een Wietse Heerskop. Maar ziet zijn broers maar en die ben mooi elkaar in gevecht. En ja, dat leidt in het laatste nog wat. Hier op een finish en dan wordt uiteindelijk een Wietse wat hinderen. Wordt er een plakje kwijtraken. Dat is wat ik zien heb. Ja. Wel een mooie strijd. Wietse probeert ik steeds om te vallen op hoe heet het nou? Op Heerskop. Nee, Heerskop die valt die doen op de Strijdber. Ja. En het juist het slaagt hem steeds net. De Strijdber is wat stabiel in het wetter, die loopt er mooi in. Die kan die vlagen beter uitzielen. Wietse die heeft wel moeite om die vlagen om het schip mooi stabiel te houden. We toch uiteindelijk en hij mooi de toon snijden. En hij loopt ik steeds wat hoger in het veld. We trouwens Wietse, nou ja, hem krijgt net breken. En in het laatste moet er hem dan steeds bij bovenwind zijn toonronding moet er hem weer even op. We trouwens weer die afstand creëert. Ja, hij bleef wel in de buurt. Hij blijft de hele tijd in de buurt. En Wietse had uiteindelijk een langer vaart, meer vaart. Omdat er steeds een keer extra draaien moest. Dus uiteindelijk een rode rudder. Maar hij kon hem net pakken. Steven heeft goed verdedigen. Alleen ja, hij telt net. Nee, dat is heel spietig. Zou er het in de gaten horen en denken van ik ben het net, ik zet hem terug? Of zie je toch wel maar in een gevoel? Of heeft er het echt net witten? Ik heb geen idee. Ik neem gewoon Steven, het ik een adviseur, John Modderman. Jongens zeggen een afstand van zielen dat ik denk van hey, ze zijn vals. En hij weer duidelijk. Het JR natuurlijk, wij konden niet JR op het schip, hebben het JR. Maar ik denk dat ze gewoon de gok nemen van we hopen niet dat we het binnen. En we zielen met roffel is er voorop en we willen een mooie dag hebben. Ja. Of een mooie peruukes hebben, dat durft even aan. Maar jullie in de kroeg, je hebt het gevoel er net meer. Nee. En dan wie er nog in vals. En die gang echt terug, die zult ik net in de gaten horen. De 3 gebroeders. Klopt. En ja, hoe heeft die het verder in? Ja, die zit volgens mij op een 5e platje volgens mij. Wij hebben de Agen van der Hoef hebben, hè? Ja. Ja, die zit volgens mij 5e of zo, meen ik. En die had ik wel mooi zield. Maar ja, die had ik van niks zield natuurlijk, hè? Ja. Dus die valt er een tussenuit. Dan hebben we het Oere Grutten. We hebben de Lietse Aasjongen. Ja, klopt. Lietse Famke, die goed mooi. Ja. Maar achterin de opstekker. Nijskoetje van zelfs ik. Opleidingsskip. En het kanon. Het kanon achterin, ja, Johan van der Vaart. Bouke is zijn broer, een ijskip. Heb ik me vertellen litten. En nou ja, die zielde ik wat achterin. De Kessie en de Lietse skip en de Lietse A, die wordt duidelijk nog achterom. Hè. Het wordt nog wat harder. Het werd door de Lietse scootjes ik meer moeite hebben om de grotere of de langere skippen bij te houden. Vond het net knap van Lietse Famke? Ja, ik vond het hartstikke mooi. Die Grutten gewoon bij, hè? Maar daar heeft op ziel volgens mij. Ja, dat klopt, ja. Ja, toen werd nog de Engelina Smeltenkop inderdaad. Toen heb ik daar op ziel. Dus ik ben mooi om te zien, want het is een goed skip volgens mij. Goed skip, dus, ja. Van de Lietse A-leider van als je voorste volgens mij. Ja. Van de Lietse A-klasse. Maar ja, de eerste alle geboren dat ze woont achteraan zitten van deze wedstrijd. Ja, mooi. Heb je ervan genoten? Ja, natuurlijk. Ik niet altijd van scootjes zien. Ik moest die een keuze maken tussen het voetbal, wat ik voor hobby toch, en die IFK's wat ik voor hobby toch. Maar ik ben ik wel blij dat ik hier jood ben. Alhoewel ik alle appjes en sms'en gekregen heb van mijn voetbalmaat, Weg Blue. Dus ja. Ja. Maar hartstikke mooi. Maar dan krijg ik een heel soort appjes binnen over deze uitsturing. Hoe deze uitsturing heb ik appjes gekregen dat de mensen die stream mooi vinden en dat het goed ontvangen wordt. Dus daar ben we blij om. En ja, we moeten hier straks natuurlijk een mooie film van Moitje die ik via de broeken kennen om nog weer meer sponsors te werven en voor de IFK's. En ja, in ieder geval het begin eerder, wij zijn er, we doen het best en het ziet er al goed uit. Ja, precies, want het is vanzelfs een pilot voor de IFKS, ja. Dus dat maai ik. We maaien er nog dingen. Ja, we zijn al aan het evalueren, nou, tussen de wedstrijden trof van wat kan beter. Wij joden op diverse dingen hebben al bezoeken en ervaren natuurlijk. Hè? En dat gaan we straks al proberen te verbeteren, zodat we in IFKS weekend topweekend krijgen. Ja, hartstikke mooi. Romke de Jong, dankjewel. Ja, ik neem de microfoon even van die oer, want dan komt er nog even iemand bij ons oorskoken. Dat is Mart Huisman. Hij zielt zelf mooi op het scootje van Ljouwert in de SKS. En Silmoon, ik commentaar aan. Mart, welkom. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Nu heeft de wedstrijd ik nauwlettend volgen. Ja, we zitten hier mooi bovenaan boord. Nou ja, ik heb mooi hoe zegt het wedstrijdwetter.
Nou ja, wij liggen net op de startlijn, dus wij konden helaas net zien wie het betierd werden. Maar wij kregen al vrij gauw terug van het startskip dat Steven de betierd weer samen met de 3 gebroeders en de WK. Ja. Ja, dat hebben ze dus net in de gaten of ze denken van wij binnen het net, wij gaan terug. Nee. Wat smiet dat op voor orenschepen? Heb je daar last van? Nou ja, de kerstnoor natuurlijk wel in het paard varen. En als je bij u, ik zeel zelf op Lauwert, wij hebben natuurlijk dan de startnummers die omheen gaan. En dan is het wel een stuk duidelijker wie er dan te betierd is. Dat hebben ze hier net, dus het is hier wel een inschatting dit mismaatje. Ja, en ja, de wist het eigenlijk zelf net. Nee. Dat is wel lastig, de moest het echt zelf zien. En ja, daar terug, als je net denkt van ik ben net te betierd en ik kies terug. Ja, dan nou vaar je een oor in het paard. En dat hebben we dan op de finish gewoon wat Romke kreeg ik al zei. Ja, dan vaart het toch wiets een beetje in het paard. En dan kan de oren uit Labora toch nog winnen. Ja. Dus dat maakt het wel uit. Pleiten stoot ik voor iets? Hij stoot iets van, nou, ik zoek ook wel voor die Nee, dat is... nee, want dat is... Volgens mij ben wij de enige die dat hebben. En nee, in orenklassen hebben ze dat ik net. Dus het is gewoon zelfsjen. En vaak is de inschatting zelf ook wel mooi hier. Ja, dan wist het echt wel. Ja. Het is natuurlijk ook de eerste wedstrijd. Dus je bent misschien ook nog van het zeker. En je wilde erbij zijn. Dat wil je natuurlijk altijd. Maar iedereen is gretig. Ja. En dat just ik wel weer waarom in deze wedstrijd. Ja, absoluut. Ja. Nee, die hebben ik net nog, maar ik zeg, we hebben een nieuwe skipper hier natuurlijk, Willem Kramer, wie dat, maar het scootje van Dokkum. En die scheelt ik knap, maar ik dacht een 4e plakje daar, dus nee, dat wie ik best genoeg. Bij de eerste tonnen kwam er even een keer hoe stuurboot aan, dat we dachten van, nou, ken het al wel, maar nee, ging ik goed. Ja, en dan is in Hyde misschien wel mooi die tijd van, zeker. Zet hem maar terug? Ja, of, nou, dat weet ik niet. Je bent als skipper natuurlijk altijd verantwoordelijk en Bind is natuurlijk wel zijn adviseur. Ja. Maar nee, dat ja. Ja, dan hier ik nog die situatie met het kanon, die het eigenlijk bij de bovenste tonnen tussen alle grote skippen lei. Die hebben daar ik best wel last van. Ja, klopt. Wat gebeurde daar? Ja, nou als je op een gegeven moment dan, als je die grote scootjes, die hebben natuurlijk een stuk meer gang. Ja, en dan worden de lidsten op een gegeven moment op een ronde zetten. Ja, en dan wordt het toch een soort hindernis voor de voorste skippen van de grutten. Daar heb je wel last van. En wat zoen je dan dwamaten? Want is dat net eindstijds een kanon die het achterom vaart, zoen die net meer rond te jamaten onder grutten? Wat vies daarvan? Nee, want die vaart gewoon niks zijn eigen wedstrijd. En ja, bakboord stuurboord is bakboord stuurboord. En die heeft gewoon ik alle ruchten om zijn eigen wedstrijdje te varen. Eigen wedstrijd varen. Ja, als je in de IFK's heb je daar natuurlijk dan geen les van, omdat dan alle klassen nu moet binnen. Ja, hier, dan wil je ik net snel op een ronde zetten. Nee. Dat gebeurt je hebt er misschien ook wel een beetje bij. Bij zulke wedstrijden je dat erbij, absoluut. Ja. Nou, hartstikke mooi. Dankjewel voor die commentaar en leuk dat je er mooi bij bent. Succes alvast. Dankjewel. Mart Huisman wie dat dus. Morgen ik nog de jaren voor het wedstrijdverslag. En dan gaan we nou weer om naar de tweede start van de 2 groepen 1 en 2. Die het opnieuw van de middag starten zullen. En dan krijgen we weer commentaar van Jaap en Jens Jongsma. Soort willen. Ja, dan ben we weer. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Wedstrijd 3 alweer van Joet. We hebben even op Wien wachtje moeten, maar het is er genoeg. We hebben het mooi. Dus dat is hartstikke prachtig.
Nummer 1 zien nummer 3. Startgroep 1. Zie startgroep 3. En waar is het? Geven we even kort even de trog. Wie dat binnen in startgroep 1. De schakel Jelle Los, uitkomend in de B-klasse. De Eeltjebaas, Klaas Cuperus. De A, Alfred van der Pal met de Redbad. Ik in de A. Gerrit de Vries met de Gerrit de Vries in de B. Rijn Wieber Leenstra met de Dageraad. Ulbes in de B-klasse. Ulbes Waga, A-klasse. Waaksdom. Bart Westerhof met de Jonge Jan, B-klasse. Luc Elzinga, B-klasse, met de Utentus. Andries Brouwer, SKS, Scootje Langwaard, 2 gebroeders. Sander Meter met de Takkomst, uit Langwaard, uitkomt in de C-klasse. Dan hebben we de tweede startgroep. En die bloeien dus op het wetter. Dus ik weet net in hoeveer ze direct weer terug, maar die hebben krijg ik. Gewoon. Skip in beeld. Het schip in beeld. De startgroep 3, Steven Siesling, A-groep. Eger van der Hoef, 3 gebroeders, B-klasse. Wietse Heerschop in de Grutte A van de Grutte Geert. Jim de Koopmans, Deviatie, Grutte A. Vrouwtje Ozinga Meijer, Jonge Jasper, Grutte A. Willem Kramer met de Ebenheizer, krijgt keurig 4e win. Vanuit de C-klasse, Sietse Broersma. Vanuit de A-klasse, Ora uit Labora, krijgt winnaar in de vorige wedstrijd. Daan van der Meer, B-klasse, de Westerwind. En Jeroen Sietsma, de Breibek uit Workum, C-klasse. Krijgt nog keurig naar voren zielt. Jazeker. Terwijl dit toch echt wel een heel eindje letter beginnen moest, hè? Dat klopt, ja. Die jongens hebben goed naar voren zielt. En dan jouwt het, wat we kijken, je moet al eerder zijn, hè. Dan moet je even incasseren dat je weer ommutten. Maar als je dan zo'n mooie wedstrijd zielt, hè, dan jouwt dat ik wel weer een boost voor de hele ploeg. En dat je altijd een kans neemt in de wedstrijd. Dus resetten, starten, opnieuw starten en je dingen doen. En dan kun je toch zien via je komen. Dus dat mooi in beeld bracht en een mooi voorbeeld hoe het kan. Is dat nou ook weer een voordeel als je krijgt goeie shield hebt dat je voeten dadelijk wegmaaien? Of als je net goeie shield hebt dat je voeten dadelijk wegmaaien? Maak het net uit. Nope. Ik weet het net. Nee, dat weet je net. Binnen natuurlijk momentopnames. En natuurlijk als je er lekker in zit, dan word je graag een aanpatje. En je hebt alles mooi onder zeil. Dus als je het goede gevoel hebt in zijn eerste wedstrijd, dan word je graag verder. En als je minshield hebt, dan word je graag de fout terugzetten. Dus beide is wat te verdedigen. Maar het is wel lekker dat je 2 keer achter elkaar zielen in plaats van dat je 's morgens in je zielen en eind van de middag je nog eens zien. Want dan kan het hele riedeltje nog een keer natuurlijk. Ja, klopt. Wij krijgen even bovenop even stoeng, even op het maaiveld. Even een frisse neus hellen. Maar er stiet een mooie koelte, hè? Het is echt prachtig mooi zielwaar. Het is net te volle, maar een mooie stevige bries. En voor iedereen een goeie te behappen. En dat maakt het mooi. En dus dan hebben we van alles wat ik ga, wat de verwachting en ik alweer. En dat is uitkomen. En de laatste 2 potten die we haast nog krijgen, dat is mijn mooie koelte. Weten ze precies van tevoren al wat ze dan hebben. Dus ik kan je er nou op instellen in het voorbereiden. En zo hier ik in beeld, hè, dat dan even op het motor varen. Misschien moeten die ik de wedstrijd nog wel varen, maar motortje mooi op de achtergrond. Dus hoe mooi is het al een. Dus alles onder controle, ja. Nou is het alleen nog eventjes voor u natuurlijk even over te vregen wanneer dat de volgende start die het is. Ik weet net of dat al bekend is of dat het de fut achteraan gaat. Ik neem aan, omdat we kwartier toch al bijna op jou of 4 uur zitten, dat het gewoon achter elkaar gaat. Maar dan zullen wel alle skippen zich even weer verzamelen moeten. Nou ja, daar kunnen we mooi even op wachten. We zullen je de makken, maar het is in ieder geval aan het inzien. We krijgen al eens even zoen hier en daar. Komt er misschien al eens een lieds broekreefje in. Maak hem het alles nog in vol ornaat omheen. Dus dat lijkt het nog steeds een prachtig mooie zielbare omstandigheden te wijzen.
hier de Utentuus. Die had de eerste wedstrijd. Prachtig mooi shield. Mooie uitslag. Dus die zit alle keer wel mijn fijn gevoel zit er erbij, denk ik. De redbad, ik kan weer even aan het inzielen. En wat je dwang kennen. Daar ben ik meestal die zeggen, god, we zijn mooi op het wetter op. We zielen alvast even een route. Dat ken. Het voordeel daarvan is dat je eventjes het wedstrijdwetter verkennen. En dat je eventjes alles eventjes bij mijn cordel is. En eens even schenken van, god, hoe zielt het en hoe gaat het. Die show een beeld van het stadskip. Dat zie ik als even over 1,5 uur, Jerk. Die had het stadsschema net helemaal in de kop, maar dat geldt net voor deze groep. De eerstvolgende wedstrijd die gaat nou haast een bol los. Dit is een Lietse A-schuutje. Dus die kent motor wel aan van. En die kan eerst wel even een bakje thee helpen. Eikenbakken. Ik vind dat ze krijgt zo goed verzorgen worden als u hier, maar dan is het net verkeerd. Ik denk het net. IFKS TV, hè? Het is mooi, jongens. Het is wat dat betreft wel een leuke, heugelijke en bijzondere dag. En het is hopelijk mooi dat iedereen er op deze manier van genieten kan. Want er is een mooi windje, maar het is net hier is echt heel erg lekker warm. Het zit maar buiten. Dus wij kunnen ons best wel voorstellen dat je hem toch wel eventjes de livestream even inschakelt. Ja, en dat je hem genieten, want het is mooi, het werd prachtig in beeld gebracht. Een aantal drones en boordjes op het wetter. Er zijn er wel weer heel wat mensen die in spier binnen om dit al mogelijk te maken. En het is natuurlijk prachtig omdat samen mee kunnen te dwan. En als het dan dit als resultaat heeft, en ik hoop dat mensen dat thuis beamen kennen, dan kunnen we er al van genieten. En mooi wordt het net zo gaan zitten. Ik denk dat Assen het stadcomité zich langzamerhand voorbereiden gaat om het zaakje in gang te krijgen. Dus wij doen even een slokje wetter. Zo, het scootje de schakel. Ik al eventjes met de vak nog bezig voorop. Het is het laatste moment dat je even nog iets aan je setup verrooien kennen. En nog even iets verrooien kennen. En dat is natuurlijk wel leuk. En hiermee krijg ik al even hoe. Je kan natuurlijk altijd iets verrooien. En je kan natuurlijk altijd nog iets verstellen aan je tugage, aan je zeilen. Een beetje heger erop, een beetje leger erop. Je hebt altijd maar een verhouding druk in je zeilen te maken. Sommigen hebben het te volle, sommigen hebben het te min. Nou, er zijn alle keer wel trucjes en aandachtspunten voor waarin je dat verwerkje kennen. Jens, ja? Een vraag. Ja. En dat moeilijk hoor. Kun je toch iets vertellen, waarom gaat een scootje naar voren? Waarom gaat een scootje naar voren? Ja. Omdat er wie niet in de zeil komt, net. Ja. En omdat een zwet naar beneden gaat en er oorzaken op zitten drukken zoer. Maar het scootje naar voren zorgt uiteindelijk, die zwetten en de combinatie met grutzeil zorgt voor die voorwaartse druk. Is dat een beetje slagen? Ja joh, hartstikke best. Nee, misschien voor de meesten thuis en de meesten die u volgen, misschien even een momentje om dat misschien wat dat te laten zien. Hè? Hoe kan het nou eigenlijk dat die scootjes zowel haast zien wien invaren kennen? Nou ja, de wien die komt natuurlijk van voren naar achteren in het hege aan de windse rak komt die een set zeilen binnen. De windmoleculen die hebben eigenschappen om altijd bij elkaar te bloeien. Dus de ene moleculen gaan aan de lijkant langs en de andere moleculen gaan aan de loefkant langs. Maar ze moeten eigenlijk op hetzelfde moment weer bij het achterlicht wezen. Omdat die leimolecuul de buitenbocht heeft, moet die harder bewegen dan de loefmolecuul. En daardoor krijg je een kracht die dwars eigenlijk op het zeil rust. En de zwudden houden dat zien. Dus dan krijg je kracht naar voren toe en die wordt omzetten in een stukje naar voren en op dwars. De dwarskracht wordt opheft door de zwudden
En dan wordt er dan voorwaartse kracht door. En daar heeft ook in discussie naar voren. Ik bijna zin wie niet. Ja, dat is wel fascinerend ergens. No? Dit was college tour. Ja, liefst. Goedemiddag. Ja. Oh, ja. Nee, mooi dag. Het zijn leuke dingen. Je kan er... ik krijg al even een commentaar boven van iemand die zei... God, jullie kunnen er best lang over praten. Maar dat is, je bent er net zo heel gauw over uitpraten. Hè? Dat is het leuke aan het speeltje. Zolang wij de leuke beelden in beeld krijgen... waar ik wat over vertellen kennen... is het heel leuk om te delen wat je zorgt. En af en toe... hoe je fakten vertellen en hoe je ervaringen te vertellen. Maar vooral in mijn elkaar hoe mooi het scootserzielen is en giet. En maar hoe meer wien, hoe oren verhoudingen er ik weer op een skip zitten. En zo moet je eigenlijk altijd zien dat je met elkaar in de ideale setup komt te zielen. Zou het speciaal waar wezen voor Langwaard, wat denkst? Nou, het is in ieder geval thuiswetter, maar het is Langwaard het wel een lapatuur erop. We zijn het al enige SGS-scutie die dan mij doet. Andries Brouwer als nieuwe skipper op Langwaard dit jaar. Hier wie Harmen Brouwer, geen familie van. Wie nog de skipper. Dus in die zin binnen de wisselingen ik in geweest. Harmen heeft ervoor gekozen om mijn broer Sietse weer op Heerenveen mee te zullen. En daar terug kwam er een vacature vrij voor op het scootje van Langwaard. Nou ja, daar heeft in dit geval Andries Brouwer de voorkeur gekregen. Dus voor hem ik leuk en nieuwsgierig. Die heb ik al net een heel soort shield. Andries wel even leuker te benieuwen. Een oude ronde voor hier op mijn holle. Als de reuzen actief in de Lietse A. Ik 2 keer kampioen worden daarin. Ja. Dus Andries weet ik wel... weet hem ik wat te redden daarin. Maar het is wel nieuwsgierig. Het is voor hem de stap van een Lietse A-scootje naar de Grudde Green. Dat zat in Jemwet. En hoeveel oppervlakte heeft een Lietse A-scootje ongeveer? Nou, dat is, daar moet ik even een hut op denken. Een zeil van Jorenter en een vakje van 40. Dus een 130, 124 centimeter. En hij gaat nou naar Langwaard. Die wie volgens mij nog ik ben al 180. Voor mij ik zoiets, ja. Dus dat is wel een iets groter schip. Maar ik vooral een iets groter oppervlakte aan zeil werden mij werken. Nou ja, dat is natuurlijk prima. Terwijl we zorgen dat de oranje vlag alweer de lucht in gaat. Dat betekent dat wij nog 10 minuten hebben. Lijkt het dus misschien nog wel even een mooi moment om nog even naar een commercial break te gaan. Zodat wij haast met 4 minuten weer goed gekamd klaar zitten om je hem van de tweede wedstrijd te verzenden. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En toch Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi.
Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Meesken, welkom, waarom? We zijn wel live. Wedstrijd treien. Wedstrijd treien. We zitten vlak voor het 4 minuten schot, dus opletten geblazen. En voor de harkers en voor de deelnemers. Joggers. En de joggers. En natuurlijk de commentatoren. Jens, ja. We gaan weer los. Met een opscherpje wij, jongens. En nog 20 seconden voor het 4 minuten schot. We klokken zelf naar mij. Dan kunnen we er nog wat zinnigs door zitten, hoop ik. En dan gaan we los met de tweede wedstrijd die je wordt. Ja, nog 10 seconden en dan lezen we eerst nog eventjes de deelnemers op van deze wedstrijd. Even het zijn nou, wacht je. Daar weer. Nog 4 minuten, geven we er nog even terug in. We hebben startgroep 1 zien, startgroep 3. Startgroep 1, Jelle Los met de Skekel, Klaas Cuperus, Eeltje Baas, Alfred van der Pol met de Redbad, Gerrit de Vries met de Gerrit de Vries, Rijn Wieberleenstra met de Dageraad, Ulbe Zwaga met de Waaksdom, Bart Westerhof, De Jonge Jan, Luc Elzinga, Utetus, Andries Brouwer, Twee Gebroeders, de SKS'er, Sander Meter met de Takkomst en startgroep 3 bestaat uit Steven Siesling, Eger van der Hoef, de beide skippen die dus vanmorgen te betieren starten meer. Wietse Heerschop, Jim de Koopmans, Vrouwtje Ozinga-Meijer met de jonge Jasper, Willem Kramer met de Ebenheizer, Sietse Broersma, Oorheid Labora, Daan van der Meer, de Westenwind en Jeroen Sietsma, Breibek. En dan tik ik hem af voor het 4 minuten te zijn. Kom er maar in. Ja, dat weet je al. We doen het net zo vaak, maar het leuk hè? Zo, want het lukt. 4 minuten dus. Iets meer wien nog. Ja. En route hetzelfde. Bijna iedereen vaart er van vol. Dus kijk eens, ik weer net. Dus een goede zielbaar. En ja, het zaakje kennen wat vlakker op. Misschien wat vlakker de vakken voor. Maar ik denk dat iedereen daar zijn keuze zal die maken heeft. We moeten weer wat aan de letterkant. En zoals Sjen, wat het wordt. Ja, nieuwsgierig. Al even Sjen kennen naar de positie van nou het startskip. Is het wel grappig om Sjen te kennen dat je de vlaggen, we gaan kijken even in welke richting dat die zo krek stonden. Stonden ze echt wel wat heeks op het skip. En die zorgen nou echt wel mooi dat er stabielere wien liggen te komen. Gaan wij de beetje. De kracht neemt wat taap, maar de richting bloeit echt stabieler. Dus dat is mooi om te zien. Dan kan ze dus de start nog mooier, heeks op de eerste boei kwiet. Dus dat is wat dat betreft prachtig om dat in ieder geval qua richting te hebben. We hebben nog 2 minuten en 44 seconden. Wat ik wel even zijn willen kennen, dat de lengte van de startlijn prima is. De skippen passen er al mooi tussen. Er zit een bepaalde formule voor. Dat is volgens mij oordeelkeer de lengte van alle skippen.
Nou ja, die hebben een stuk of 16 zandjes skippen en dan een keer de wortel. Dus dan het gauw een paar 100 meter. Dat is al dik voor elkaar en dat jouwt ook iedereen ruimte om zijn positie te kiezen. Sowieso is het mooi, hè? Erin qua starten ik mooi terug alle keer. We hebben wat dat betreft qua wien is het gewoon perfect. Nou, voor degenen die wat later inschakelen binnen vanmorgen hebben we toch dat Noeris Jelze in hebben we nog geen wachtje moeten tot er überhaupt een wien kwam. 2 minuten voor de start. Maar we hebben alleen wachtje moeten tot de wien kwam. En dan is het toch wel heel mooi dat je nou richting zie je Noeris Jelze fjouweren beginnen kennen met de derde wedstrijd. En hierna hebben we nog 1 wedstrijd te gaan. Nou ja, dan hebben we toch de dijaarden volmaken. Dus dat is, het is mooi, het winstjes kwam, terwijl we nou zorgen dat we nog op ongeveer 1 minuut 30 voor de start zitten. Dat iedereen eigenlijk hoe stuurboord nog hoe de startlijnen heen vaart. Dat betekent dat je haast langzaam de skip naar bakboord draaien om daar hun plekje en hun positie in te nemen. Belangrijk daarin dat je het positioneren, wat we eerder al even aanjoegen, is gewoon heel erg belangrijk. Je plakje Sjen op te eisen. Dit is mijn plak, hier ben ik de baas en hier wil ik de start hebben die ik graag heb wil. Ja, langzaam naar die 1 minuut schat daar. Nog 4 seconden. Nog 1 minuut. Dus zo ik wel dat mensen wat voorzichtiger binnen als ze krek. Je bent natuurlijk gauwer bij de line. Het oerzicht van de line show wij ik net, maar het neemt van mij aan dat ze iets rustiger binnen, want je bent de scoort en je bent 20, 30, 40 meter verder. Dus de timing is belangrijk en vooral mij wat meer wien. Dus dat, we zullen zien hoe het gaat. Nog een hele minuut. Als ik een vlaggen show, dan komt er toch wel wat meer van rugs, heb ik het idee. Sjoggen nog een hele minuut en dan zullen we hier lang waar. En de eenvoud nog hoe stuurboord varen. Die moeten dus dan een keer draaien. En aan de letterkant. Die komen nooit op die het. Dat wordt een lastige zaak. 15 seconden. De strieber, heel bij het skip. Die heeft nog 8 seconden. Dat wordt nog spannend weer. Dat redt erop. 1. Ja, en we zijn los. En dit is een individuele valse start. Ja. Er komt het witte vlagje met het blauwe cruiser in. Individueel vals. Oftewel, ze mij zelf besluiten wat ze denken dat ze het binnen, de ja of de nee. Maar dus net de volle. Dat ben net de volle vals. En dat scheelt toch, want ik heb de gang er in houden. En de gang zit er in. Het ben... Het zijn de mooie omstandigheden om het te zien. Het is nieuwsgierig dat om te zien als ik in waarom gaat. Ik zag achter in beeld wel in waarom gaan. Dat lijkt het me de redbad. We hebben het stadskip waar hier gaat. Sander Meter die met redbad ziet hier nog. Sander Meter die met hier achterlangs oesterboord. En dan is het en de vlag hing het nog steeds. Ja. Dus degene die te betiert wie een die bent terugzield, of in ieder geval één daarvan nog. Of nog net waarom. Of nog net. Je bent nog in je start, hè? Dat zullen we nog even uit een e-groep bij. Hier komt ik weer hoe stuurbord hier achterlangs. Die moeten toch hun plakje zieken. En we zijn het jij al, hè? Die stuurbordklap, die is zo belangrijk om op die het fut te komen. Om die vrije slagmeidje te kennen. En dat is gewoon een hele belangrijke slag. Als je daar maar vrij het fut komen kennen. En we hebben het in beide wedstrijden tot nota zien. Wat die eerste slag hoe stuurboord goed is. En je hebt er rond en je kent daar mooi fut komen. Ja. Nou ja, dan is dat zeker in deze wedstrijden scheelt dat een heel lijn. Hier ik het mooie shot. Hè. Gerrit de Vries hoe stuurboord nog. En dat is just eigenlijk het hele veld door bakboord hier varen. En dan liep het de redbad mooi vrij te wijzen hoe stuurboord. Maar het eigenlijk de streetber... de mooiste start hier, ik mooi in beeld, is bovenin starten. Het heel rom, het vrije wien. En dat is dus bovenste fut, mijn gang. Ja, met skip starten. En dit shot is eigenlijk nog volle mooier, hè? Helemaal links in beeld, just de streetber. Eigenlijk iedereen just onder hem liggen. Je ziet we de uit en thuis helemaal onder in beeld hoe stuurboord komen. Dus wel even nieuwsgierig om dit shot wat mij betreft volgend te bloeien. Want er komt daar het eerste skip op bakboord aan.
Wat doe je daarmee? Ging je daar langs? Weeg je dat erop? Dat gaan ze net heljen. 3 gebroeders. Dat gaan ze net heljen. Nee, en er is nou rondom omheen. En ze kennen er achterlangs. En dat is wel apart, want ziet ze broers, maar die draait ervoor. Dus die lieten elkaar wat in leven. Nou even zien wat de bezwaar doet. En hier een mooi shot van de streetbird. Hè? Mooi. Dikke cool. Er werd de krijgt net in de waring. Ulbezwaar met een set gaat wel vooruit en thuis langs. Dus daar moet u thuis vooruit wieken. En dan zullen we links in beeld zullen we de streetbird eigenlijk helemaal vrij. Hè? Die gaat nou rij. Die gaan nou rij. Die hebben alle rond zelf. Ja, Steven duikt onder helemaal terug. Vakje een beetje bak, schipje wat helpen. Het werd er wat uit de kluis gatten wij. Prachtig. Dit is het dadelijk weer zien dat je de boel op gang traapje kennen. Vak mooi aanpennen, dadelijk. En dan is het op met de eerste tonnen. Ja. Hulbeleid er ik vrij heeg, hè? Nog rugs in beeld. Dus dat is ik prachtig. En hier weer mooi om te zien. Nog steeds geen track and trace aan beeld, de streetbird. Het is al op zich wel jammer. Maar goed, dan moeten we het maar even van de echte beelden hebben. Hij Shield Hudder dan niet trekken er bij. Dat zou het wezen. Dat zou het wezen. Dus mooi om te zien, hè? Die jongens hebben goede fut. Nou ja, hopelijk deze keer wel binnen. Want ze winnen even zo goed wel weer redelijk scherp liep het. Maar goed, ze hebben gewoon de romte. En de romte is, zouden we het al pikken zijn, eigenlijk alles bepalend voor die eerste cruiseraken en in het eerste deel van de wedstrijd. Daar wordt een hoop bepaald. Hier hebben we de jongens van Workum. De Breibek. Die is ook mooi waarom kwam, de vorige wedstrijd. Dus die binnen wel in de moed. Dit is weer een mooi shot, hè? De just op rugs in beeld, just de klimmende klap weer. Die jongens komen toch wel weer heel goed uit die hoeken wij in die stuurboordhaal. Streetbird krijgt hem nog weer een tikje beter. En het skipje rond dus ik, hè? Want dat is, als de boel net aan de gang hè, dan is het een lastig shot. Hier Jimte Koopmans met de deviatie. En daarachter, mooi in de gaten houden, de Ulbezwaga met de set. Die lijkt nog weer iets heger. Het een dikke vlaag aan Noegien trouwens. En die bloeit er in. Die lijkt dus nog wat heger als de streetbird. Dus wel even in de gaten houden. Als dat die zo'n massage hier als eerste of tweede samen met elkaar om het tonnen komen kennen. Maar er kom ik nog twee hoe het bakboord uit de orenhoeken wij. En dat is wel even schierig in dit shot. Dat kerst mooi zien. Links dus de jongens die uit de orenhoeken wij komen. En aan de rechterkant de jongens die uit van de langwarkant wij komen. Eerste plekje gaat tussen Streetbird en Ulbe. Dat is duidelijk. Streetbird zal laten draaien en hoe bakboord komen. En dan neem ik aan dat ze de korte wei pakken om in ieder geval Ulbe in kans voor te litten. Zet de draai al in, ken ik prima. Ik ben benieuwd hoe Ulbe er tussen komt. En als hij er tussen komt. Ja. Ja. Mooie rommelvlaag. En Ulbe gooit hem hier dus onder de jonge Jan. Mij een opsnitterke nog. Een opsnitterke, maar die zal hem aasten toch wel. Hij mij de jonge Jan net hinderen, hè? Dus nee, dat is... Dat correct net, dankjewel. Wij krijgen wat jet. Wij krijgen wat jet. Het staat ik op papier. Jens Koopmans, de betiert starten krijg. Dus de K in het zeil, je hebt de Koopmans, de betiert starten. En de koffie komt er gewoon die erbij. Nou, dat is top. Dat is... dat binnen, ja. Op dat hoede ik net te vermelden natuurlijk, maar... ja, sneuven Jimte. Ja, ik heb net zo'n waarde, zie je het. Maar goed, maak het net zo vol uit. Het is wat het is. Mooi, als we de boeirondingen er even bij pakken, hebben we de streetbird op Ian. Hebben we dus Ulbezwaga op 2. We hebben de jonge Jan op 3. En hier zullen we Wietse Heerschop op stuurboord er nog even tussen draaien. Dat is een gotje waarvan ik bij mezelf denk, ja, enthousiast. Maar goed, ik kan hier wij net zien dat er de boei misschien een kraket. Dat liep het er wel op. Maar goed, dat heb ik net helemaal helder. Het is ook wat het is. Nou, het valt misschien ook nog wel mee. Een krek? Ja, je komt ook nog in Jelle los. Die moet het mij opzitten. Dat is een prachtig beeld van boven. Hè. Die moet dus nog om die boei heen, maar dat gaat in het helm. Het helm houd ik al aan de orenkant. Dus die komt er net bij in de buurt. Onder de boei langs. Die komt er net bij. Die komt er net bij. In de westenwind. Langbaar wordt ik nou problematisch.
Ik zal hem krek helje kennen, maar houdt net van hoe. Er wordt nog wat roepen en raast. Hoe lang waren er toch omheen? We hebben de redbad op Fjouwer. Ja, en dan hebben we Wietse Heerschop. De 3 gebroeders. En die oren heb ik aan het schenken. Die de Streetber weer toch wel eenzaam weer aan kop. Oren het laboren, denk ik op zo'n. Hier de achterhoede. Met de Workemers, Gerrit de Vries, daar zit ik sterk Dokkum bij. En Wietse Heerschop is een rondje draait, die heeft de boeirekken. Ja. Nou in beeld, in het midden van je beeld. Die had het dus, net op herkend. Draait dus een rondje. En in je strafrondje, dan kun je het oude keepje en dan mag je weer verder. Met een rondje, hè? Krijg ik al in dit soort wedstrijden, dan is het... dan giet het gewoon te hut. En dan is met deze gang binnen Schiphol Sana en Fut, daar kan je net zo zielig. En vooral omdat de peloton nou nog dichtbij elkaar leidt, is een rondje natuurlijk fataal. Funest. Ja. Dus, het is wat het is. We zullen even zien of we een liedje klassementje even op papier krijgen nog. Ik ben bij nummer 6, Eger. Eger, ja. Dan hebben we de Utentus. Dan hebben we de Westenwind. En dan hebben we Gaasmar. En daartussenin zit de K nog hier in beeld. Jimte Koopmans, die rekken weer net mij. Haakjes. Ja. Die is dus vals starten. Nou ja, die ziel dus wel weer gewoon terug. Maar goed, die hier weer omgekeerd. Het zelf net inschatten als zijn het partier starten. Wij hebben natuurlijk ook wel eens wedstrijden met de Lietse bootjes. En dan binnen, bijvoorbeeld bij onze kampioenschappen, binnen wel eens, er was een regel in het reglement. Dat ze dan bij de bovenste tonnen lezen gaan om de partier te starten. Wat zie je, de IFK's ik wil toch soms om ze eruit te helden. Ergens zit er natuurlijk wel wat fetishisme. Want je toch eigenlijk in het geval van Jim de Koopmans onreglementair maai. Hij weet het zelf net, ja, weet het misschien wel, maar hij had de keuze maken om net weer om te gaan. Dus ergens is er misschien nog eens een evaluatie om dat punt eens op agenda te zetten. Wat doe je daar nog mee? Maar goed, ik heb het later nog wel eens over hebben. Hier Robert Zwaga voor de jonge Jan, Bart Westerhof. Netjes. Ulbe Vliet hier weer promoveert naar de A-klasse. Dus dit jaar uitkomt in de A-klasse. Lijkt er mooi bij. Ja, zeker weten. Waar de plakje. Dus dat is, die zit er mooi bij. Hier de streetbar die helemaal weer oplijnt voor het cruiserak. Het waren cruiserakken werden. En dan is het toch wel grappig dat je het een beetje wien hebt, dat het ik wel weer avanceert. Even zo goed, dit is wel weer een godsje. Hier hebben we de beetje geschreeuw en een beetje geraas. Beetje geschreeuw en een beetje geraas. Ik zou nog net precies waarom. Maar misschien... ik denk dat je zou nog wel hier op wakwoord komen. Maar die had alle rondtek. De cameraman iets omheen geeft. Iets minder wetten. Ja, denk je wel. Nou, die had alle rond. De WK werd net. Oh, hier komt misschien nog een. Hier komt nog een. Dokkum. De Dokkemers. In dit geval de Jousters. Achterop. Pak mooi wat meters. Trek en trace. Kijk, mooi een slinger in de rak, hè? Dat Romeinse rak. Ja. Ze gaan om de boeiterijen alle omheen. Om hun positie te houden. Dus ik zie hoeveel je omvaren. Hè? Dus de meesten in het voorste die hebben gewoon rugterlijn koerst. Dus de meidje minder meters lezen die houden. Dus daarom rennen die voorsten ik altijd uit op de rest van het peloton. Heerlijk koffie. Zo de makkemers achter onlezen best wel een heel eindje. Die zal net heel fantastisch uit de start komen wezen, denk ik. Hebben we net in beeld gehad. Nee. Maar zo'n eindje al dadelijk achter liggen, dan is er wel iets net helemaal goed. Zal ik het? Nee.
Hier de doggers die op dezelfde manier eerst wat heger aanhouden om hun plakje veilig te stellen bij de volgende boei. Terwijl de rest hier al mooi omheen gaat. Zo ziet ze broers, maar ik werd aardig voorin zitten. Hè? Ja. Dus dat is toch wel een goed teken. Ja, Ja, klopt. krijg ik goede shield. Die leidt nou vijfde. Mag ik het station? Ja, ik denk dat we die krijgen en mist, hè? Ja, dat zou heel goed kennen. Pelotoontje. Want die Dat leidt denk ik ook nou... het nou. Nee, maar die leidt nou tussen... Ja, de... Achter de redpad. Ja. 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 Nou goed, het is misschien wel weer wat rommeltjes slingeren. We zaten haast bij de bovenste boei wel weer... de week. Dit ken het. Ik weet net wat dat net ken, maar... Dit is Langwaar. Langwaar liet hem dus ik in en weer op rennen. Hier de jongens van de Gasmer. Ja. Pakje klappert. Die liet hem dus één. Ik omhicht het erin. Hè? Ja. Maar misschien ik wil om elkaar een beetje... Ze is narien. een beetje stil, hè, dit toch? Ja. Het is waar we vanmorgen al even zijn, hè. De eerste groep ging gewoon vrij zielen en is eigenlijk wel vertrokken. En de rest had eigenlijk les van elkaar, eigenlijk continu. En dat kan dan wel eens een positie 1 of 2 opleveren. Alleen nog, je zielen er in principe net mee naar voren. Dus die mensen in de cruiser die hebben wat schade op het moment. Van de Strieber. Die denkt... Maar wel pole position. Ja. Die liggen midden in het Als je een mooie foto's maatje willen, dan moet je er nou bij wijzen daar. Ik weet net hoe lekker dat ze zitten. Maar... Ik ben bereid om via de zul betrokken hier. Want die kennen hem ik dan wel eens om een rijdpalen heen parkeren. Dus het wordt nice. Super Shield Hut, hè? Die vermoord ik al maar de wedstrijdje voor ik al bij de eerste. Toen dus vals. Net waarom ging dus uiteindelijk een disqualificatie. En dit is een prachtige... Ja, ze doet heel keurig. Beeld. En gang, hè? Laat hem sjouwen, laat hem lopen. Hulbe daarachter aan de bakboordskant van Drak. Oeh, je leidt hier nog in een boord, ja, bliksem. Dit is Bind, verdikke mij. Maar de reddingsbal gelukkig geen hand. Ja. Wat verdikken. Ja, jongens, sorry maar, het is verrekte goeie opletten. Van je zoon wil je het, hè? Het is verrekte goeie opletten, want het is niet een foutje maken en je lezen. Maar goed, daarom is het belangrijk hè, dat je alle keer zwemvesten om. Hier dat je alle keer de zwemvesten om hebt, want het is... En voor hetzelfde krijg je een drukke met roer, hè? Met manoeuvre. En dat je uitwieken met en dat je klem komt. Dus nou, hij is gelukkig bij het boordje, dus dat zal ver goed komen. En bij het wat vetje. Komt wel goed. De top van het scootje. Ik moet eens even zien wat voor krachten dat ik zo langzamerhand opkomen. Het met al super sterk wezen, maar net te licht en net vervorm je. Dus je wil graag dat het profiel zo lang mogelijk in stand houden wordt om het vleugelprofiel om zo vol mogelijk in stand te houden. Nou, bijna wel wetter. Sinds zwemvestje het wordt hier. Ik weet dat er nog goed zit, maar gelukkig is het goed houden aan. Want het is... Ulbe had het ik naar je zin. Die houdt hem de bek ik weer vol. Ja. Oftewel, volle power varen. Achter de dingen, achter de vakken en gas geven. Prachtig om te zien. Nou, hier zie je weer dat die achterste een aardig beter stuurboord ten opzichte van het linkerkant. De jonge Jan achter de waaksdom op waarschijnlijk nummer 3. Het is nog even nieuwsgierig wat er nog uit mijn oren hoe het komt. Maar die jongens die lezen er met z'n treien nog wel aardig uit. Hier de waaksdom en als je dan inderdaad meer naar achteren gaat, dan komt daar het veld aan. Dus leidt de jonge Jan mooi op het vinkentouw. Dus wederom een kopgroepje van een skip of 3, fjouwer. De Breibek, waar hebben die? De Breibek leidt net helemaal in het vooreind. Maar die komt hier aas en wol bij de wal uit en giet aas in de bakboordsklapping. Dus dat is... Dus hier we de makkers. De makker moet ik even in beeld. Ja. Die heb ik nog wel een beetje in te helden. Het is wel nieuwsgierig. Je zult wel qua skippen en qua manier van varen dat... hier is het verschil ik wel mooi trouwens. Even mezelf onderbreken. Links in beeld de streetbarrel bij verder wien.
En je gaat over Noah Boei als nummer 2. En dan hebben we Aasten de jonge Jan Bart Westerhof als nummer 3. Hier de Dokkumers, die dus een bemanningslid missen. De adviseur die de reden, waarvan wij de redenen net weten, maar die kreeg uit het wettervisje is met zwemvest gelukkig aan, dus dat liep het in ieder geval goed. Hier een mooi duel met de 3 gebroeders en de deviatie. En we hier krijgen de Redbad op Fjouwer. Dus we moeten even zien hoe die uit dat tweede cruiser komt. Dit is de Ora et Labora. En je moet Jelle Los moet je draaien voor de Workumers. Die komen dus krijgen uit de wal, wij rond de de wal. En in ieder geval op bakboord. Dus dan moet je als stuurbootschip aan de kant. Dat is de Redbad al. Redbad als volgende. En dan de Ora et Labora, Sietse Broersma, die doet, ik al giet het net om een echt klassement. Zullen we morgen pas om een prijs, maar die doet voor de tussenstand van Joer doet er het keurig. Dan zullen we... Dus we gaan op de street beginnen op nummer 1. Keurig, Ulbeswagen 2, jonge Jan 3. En dan de Redbad Fjouwer en Sietse Broersma op 4. Zullen we hier dat het nou wel schrapje wordt voor de man om het op deze manier. Ik achter helje hoe bakboord. Hier de schakel, Jelle Los. Die hem krijgt onder de Workumers draaien moest, maar nou toch maar vrije wien de gunstige leidpositie wil wie te benutten. Ik denk dat er juist nog een peer tussen komen. Dat zal wel zo wezen. Ja, zo is het mooi hier. Prachtig gezicht. Schitterend. De Redbad dus op Fjouwer. Hier komt de Utentuus. Daarvoor hebben we nog Lissen. Nou ja, komen we net helemaal uit. Jouw de Kings. Hier hebben we het mooi in beeld. Prachtig, dankjewel. Waakdom dus 2. Jonge Jan 3, Redbad Fjouwer, Ora et Labora 4. Dan hebben we de deviatie op 6, Jemte Koopmans. We hebben op zo'n de 3 gebroeders Eger van der Hoef. We hebben Langwar op 8. Die is bij Andries Brouwer. Ja. We hebben op Jochen de Utentuus. En we hebben op Tsien de Westenwind. En dan hebben we op 11 Azen de Dageraad, de Leenstraman uit de Gasper. Dan hebben we de schakel Jelle Los, die misschien wel, misschien net de boei helpt. En dan wordt het dan een hele kluif om vrij te bloemen van Makkem, denk ik. Maar goed, dat is nog wel even een mooi momentje om misschien even naar de bovenboei op de droombeelden te zien of we die nog hebben. Dat we daar schenken en dat die man, ja, daar wint zal. Die komen dus bij een extreme opshitter bij die boei uit. Ja, die warken me zeker nog eens. En daar hebben we een ervaring. Pats. Hier zitten. De breibek op de grond van de schakel. En dan hoop ik dat ze net in elkaar hingen bloeien. Dat gaat gelukkig goed. Maar dat kon net. En daar profiteren dan de makkers wel weer van. Maar ja, dan lig je helemaal stil. En dan heb je een probleem. Ja. Ik ben benieuwd hoe ze dit oplossen gaan. Want ja, ze doen aan beide een opshitter om dat onder te helden. Maar dan moet je wel vrij van me kunnen bloeien. Dus we zullen eens zien wat er gebeurt. De Makkermans op 4. De Dokkumers hier nog. Die bent al wel even een van de leg, denk ik. Als er die een boord dondert, dan is de focus op je wedstrijd in ieder geval even in de waard, denk ik. Het veilig is voor alles. Hè? Ben ik er net aan boord, hoor? Nee. Zo Roelie daar nou zitten. We zorgen de takkomst van Sander Meter, rugs in beeld. Volgens mij de wedstrijd verlitten. Ja. Inderdaad mooi in beeld.
Dat zat misschien af wat het verwaaien of toch alle nijigiet. Misschien een orenkeuze. Wie zal het sissen? Langwaard heeft een wel aardige aansluiting. Die is van buiten het zien naar het 8e plekje takong. Deviatie gaat er nog uit, dus die leidt hier veel zo'n. Wietse Heerschop, die dus te betiert weer waarom ging. Die heeft naar ons gedraaid. Ja. Overboei. Dus die kan een goede klassering in deze wedstrijd eigenlijk haast wel vergit, hè? Nou, hier hebben we een loefduel. Mij loert erin, dat is altijd mooi. Oh, zonder loert is ook nou. Hier inmiddels uit, denk ik. Ik weet niet dat het vrijwillig weer, maar... Nee, dat heb ik net zo. Ik kan wel eens hij in de onder is, hè? Hij weet er wel gauw uit. Ja. Langwaard dus. Die oer Jim te Koopmans heen en giert. En daarmee... nou, waar een plakje opschoot, denk ik. Ja, dan is er Egerik voorbij, denk ik haast. Denk ik, op de orenkant. Maar hij had in ieder geval binnenkant boei, dus die... Zijn vader had binnen de boei. Dus ik heb een mooi shot. Ja. De westenwind leidt op backboard zelfs. Als we dan die situatie mooi in kaart hebben, dan zien we dat de 3 gebroeders daar nog voor langs gaan bij de onderboei. Die snijden daar dus, dit is helemaal prachtig, die snijden daar dus voorlangs. Dan zou ik zeggen, leidt Langwaard net boord aan boord. Nee. Dus Langwaard zal achter Jimte aanmutten. En dan is één ding zeker. Dan heeft er een probleem. Als een kroon om een boei. Sterker nog, hij gijpt het zeilje nog oer. Oeh, dit wordt gevaarlijk. Want dit wordt gevaarlijk. Dit wordt gevaarlijk. Dit wordt gevaarlijk. Oh jongens, dit gaat naar boei. Dit komt net clear. Dit komt net clear. Oeh, en dan hebben we haast een op bakboord en een op stuurboord. Dus één van de 12, hun tuur gaat haast over. Oh, Langwaard die gijpt dus, net bewust, maar het zeil als varen Safi hier binnen de wien. En dit is een apart shot, jongens. Je kijkt wel foto's van mij, want we varen allebei rug terug. En nu is het te hopen, dan komt de tuurboer van Langwaard. Ukke, godverdikke. Oh, raket, cracket, berghout, heeft ze geluk aan. Gelukkig geen meisje, maar dit bent toch acties, dat is... Ja, de vaar je binnen de wien, hè, wat we crackers zijn. Je gaat binnen kanton, maar je kent ook hoe het roeien. En nou hij de veiligheid gooien te grabbel. Echt... je hebt net onder controle, niet dus. Goed. Niet goed. Nee. Dit is net best, want je gijpen red ik nog een keer. En dan had één keer de geek. En wat ik net begreep is dat er net hier bij een kraal in stiert om in ieder geval het spul omheen te houden. Je wordt al schreeuwt en raast. Dus er is al wat gebeurd, denk ik. Goed. Oh, jongens. Ja, dat is net best. Dit is wat wasted, jongens. Laten we eens weer concentreren op het oren. EHBO, Jerk. EHBO, Jerk. Ja. Ik weet net dat we dit channel laten met de jongens, want dat is misschien net helemaal waar wij verbinden. Maar ze kunnen Shen, hè, enorme krachten met dit waar. Probeer het te voorkomen. En je zong het al 2 minuten van tevoren. Maar als je zei heen, binnen de wien, je moet uitsturen en het zaakje giet, gijpen, dan ben je de sjaak. Het is gewoon heel jammer om te Shen. Ja, en je hebt het op die manier ik net... je hebt het op die manier ik onder controle. Hè? Als je zorgt dat het misgaat en je zorgt maar een gijp of wat ik maar. En we weten natuurlijk net wat er aan boord gebeurt. Maar als het gijpt en het schiet bij een oorroedek, dan moet je in ieder geval die kraanlijnen meters aan omheen sjorren. Dat je in ieder geval op het dek hinnen. Dat je de meeste veilig houdt. Maar nogmaals, we kunnen er niet door oordelen, we zijn er net bij geweest. Maar het is net goed doen. Maar goed. Dan gaan we verder met de wedstrijd. We moeten door. Hopen we natuurlijk vanuit onze kant dat alles daar wel dusdanig in orde is dat er geen ernstige zaken nu komen. Dat, veiligheid vooral. Het best wezen. Nee. Nou, pakken we hem dan maar weer even op, net. Ja, dan wie de jonge Jan die leidt rijden. Die hier we krijgen even in beeld. Dus die zit mooi voor in het veld. En dan hebben we, dat zaakje voorin, dat kwam heel mooi zijn. Dat is gewoon überkende trokken, zoals eigenlijk altijd in die wedstrijd verrennen. De eerste rennen fut. De strijdbaar is of we hebben de tonnen haast. En dan, dan is het zaakje überkender. En dan kun je alleen maar afstand meidje. Hier zien we dat de 3 gebroeders best wel even een aanjekje
bij Alfred van der Pol maar de redbad. Ja, eigen lijstzonde. Redbad live jidden. Dus dat is wel even een scherrig. Dan Het kan wel leuk om even te zien, waar komt dan de rest nog bij uit een orenhoeken? Want dat hele clubje leidt dan wel aardig bij elkaar. Hier, ik werd maximaal motorboot leidt er wel mooi, hè? Hier. Beste meeste meidje foto's, wat zat dichtbij komen ze nooit weer. Nee. En ik had een mooi vlaagje daar. Varen mooi naar voren, hè, de man. Ja, die hebben hier een mooie romme vlaag, voeten dadelijk op gang. Mooi ja, dit is prachtig. Prachtig. Die heeft hier een goede vlaag en die zorg ik op de achtergrond, hè, dat die bakbotsklap waar zij nou in zitten, ja, dat die echt heel erg goed is. Ja. Dus die stielen hier heel erg mooi naar voren. Daar. Skip mooi in balans. Maar dan wat een lintje op boord, zoek even naar binnen helje. Hij is al die in. Dan hebben we daar. Oor uit Labora leidt er naar voren, ja. Dus die is ik wat naar voren gegaan. Dus Jens, help je even. Strieberien. Ja. Wil bezwaren 2. Dat lijkt waarschijnlijk. Treien jonge Jan. Ja. En een fjouwer denk ik door het Labora. Dat denk ik ook, het 6 joch. Maar als je Ja, dus- aardig wien, hè, jongens, dit is... Het betekent ook in de kant. Hij helpt mooi... God. Ja, dit is het al... ik iedere mooi scheef erover, hè. Mooi shot, jongens. Een mooie klaptuut maken daarvoor ook. Ah, dit is mooi. Het shield hut, maar je zorgt het toch ik weer. Ik heb het gehoord, hè? Waaien. Ja. Je moet er ook zo goed met elkaar om denken dat het allemaal goed gaat, jongens, en dat de veiligheid. Hè, je kent de gevaren, zoals verder wien, met gijpen enzovoort. Je kent de gevaren in kopziekje en bloei er bij wij en zorg je alsjeblieft dat je de boel met elkaar heel horen. En dat is materiaal, maar materiaal. Zo is het. Maar meesken ben wel meesken. En dan ben je maar kwetsbaar, hè? Ja. Bij al het geweld. Dus dan is de hier de redbad. veiligheid voor alles. Bij de bovenboei. Je ziet wat protestvlaggen bij de schakel, jelle los. Waarschijnlijk in de Breibek. Dat denk ik. Het toetje op de kont. Dus dat zal die situatie wel wezen. Daar draai je de makkemers hier onder. En die Dan is de vraag, komen die op die op gang? Dat denk ik, krijgt wel. Maar Jelle Los, die had hem wat jadder. Die heeft wel meer wien. Ook rijden makken we mee. Dan zullen ze de wien wel van langs houden. Dan scharrelt die ik wel weer wat naar voren. Ja. Oh, dikke poesters, ja, die Mr. Shen, hartstikke idee. Ja, dit is voor de laatste groep die we haast nog krijgen. En, toch even een lieds vooruitblikje. Morgen hebben we natuurlijk nog een dag, 2 wedstrijden. Morgen voorspellen ik een knap winstje. Dus dan een mooie koelte. Kunnen we nog een mooie finale dag beleven. Terwijl we hier op de track and trace mooi weer even zorgen hoe het verdeeld is. Inderdaad, de streetbar op 1 zonder track and trace. De Waaksdom op 2. De jonge Jan op 3. De Ora uit Labora op 4. De Redbad op 5. 3 gebroeders Egen van der Hoef op 6. Dan hebben we de Westerwind Daan van der Meer op Zaan. De Dageraad van Rijnwier Beleenstra op 8. En dan zal Makkem en Jelle Los op Jochen en Sien komen. Dan zal de deviatie van Jip de Koopmans op 11 komen. En dan zal de Grudde Geert op 12 komen. Zal maar even een gokje. Ik goed denk ik. Als het goed is, dan gaan we Jochen het casino. En Sassoy, het hing het er mooi in. Winstje er terug, nog steeds geen reverij erin. Dus in die zin kennen de meesten het nog steeds mooi uitschouwen met elkaar. Maar er zijn natuurlijk fantastische beelden. Ik voor het restant van dit prachtige nieuwe kanaal. Beelden die je altijd weer gebruiken kennen voor een mooie opmaak naar een volgend evenement of de social media. Het is allemaal prachtig hoe dat... een stukje PR, hè? Hoe dat rent, ja. Ruimste zin van het woord. Prachtig in beeldbeeld. Het is een super mooi Hollands waard. Dus dit is echt. Dit smaakt het naar meer, Jens. Jazeker.
Jemte, Koopmans. Wat een betiert. Wat een betiert, maar goed. Maar nog in de wedstrijd. Schielt ik net heel erg naar voren. Het op een gegeven moment 6 de lijn. En ja, ik heb nog wat oude 11. Nou op 11 of 12. Trekje misschien zelfs. Nee, 11. Ja. Ah, die station, maar dat is toch lastig. Met toch wat lastige omstandigheden. Dan komen de Dakkemers bij hun stuurboord. Dakkemers op stuurboord, die hadden de winnaar knap in. Er zit alweer hier met zijn hand aan het helm houden, dus ik denk dat er wel hier aan boord is. Zo'n knikje is scoort al. Wat zaakje delta kunnen sturen, hè? Want dan moet je de druk uit het zeil bijhelden om die bocht te kunnen meiden. Dus op die het scoort ja. Met zeil. En bovenboei, hè? En bij de door. Wat zegt ze? Bij de bovenboei. Ja, zeker. Want anders wordt skip alleen maar rug terug. Nou ja, alles wat je met de pedal leest, helemaal door, dat is remmen. Dus let jou zo vol mogelijk de zeil de rondte om het skip te sturen. En hel je druk van het voorskip uit, zodat je ik naar beneden sturen kan. En dan gaat het skip eigenlijk zijn eigen gang al. Kan een skip eigenlijk zielen zonder dat iemand aan het helmhout zit? Nou, met deze weet ik het net. Op zich zou het kennen met de. Maar een mooie training is natuurlijk met lichter waar, omdat wel eens te dwam. Dat weet natuurlijk ik wel eens. Dan zitten we nou jongens hierheen en dan is het en de vakkenist en de scoordeman van nou, houden maar op koers. En je kan je voorstellen, dat de jongens voorop wat jeder aantrekken, zal het voorskip wat naar lijk gaan, oftewel van de wie nou draaien. Is het want dan krijgt de vak wat dan trekt volle macht en die trekt de kap om. Ja, dan krijg je druk op het voorskip, dus dan wordt er een leita, oftewel van de wie nou. Doe je door eens om, dan krijg je druk op het achterskip en wil het zaadje omheeg. En ja, zal het naar de windtak roepen. In de wedstrijd is het natuurlijk XA. Je wordt zo min mogelijk sturen. Alleen nog soms, en let op met dit waar dan ik, wat je joggen. Dan binnen vlagen wordt zodanig dat je op het juiste moment, als de wind wat rommer wordt, dat een skip wat schever gaat, dan moet je hem pakken. En pakken bedoel ik mij, dan moet je de hichten opsoeperen, want dat is gratis de kortste wei. En het skip bloeit rustig lezen. Dus je hebt twee voordelen. Je leest wat kortere wei en je houdt het rust in het skip. En in die groove, ik ga switchen ertussen toch, als je in die groove goede sturen kennen en ik de setting van de zeilen hebben, ja, dan hoef je nooit te knikken, oftewel scoort je aan om het zaakje rug te krijgen. En dan haal je de maximale snelheid door middel van het balans, het volledig in balans wijzen van de krachtenspul. Nou, de strieber dat ik wat aan vertrouwd, die had je natuurlijk een makje. Zo wel hoe vlagerig het is. Ja. Nou, even de minnen in. Ik denk toch eigenlijk voor de wedstrijd Jenij dat we dus een aantal met een lietsreefke de mar op gaan jongen. Zo zou ik kennen. Ja. De adviseur John Modderman. De shot even aan het goeie gaat. De shot nog eens even. Zet leidt er al een finish in, ja of nee? Door de bril nog eens even nou. Land in zicht. En dat is het, hè. Als adviseur altijd de blik op het wedstrijdveld. En dan kan de schipper mooi sturen bloeien. Dan kan de bemanning zijn ding van bloeien. Maar dan heb je wel even een stukje overview. Om het maar even in mooi Friese termen te schrijven. Er maar nou even rom hier. Dikke snitten er nog in. En dat wat ik zei, hè, de balans in het skip. Komt een beetje scheef, stuurt wat omheeg, rust in het skip, loert op die naar voren. Dat is een teken dat de boei in zicht is. En gang erop houden. En gang is ik hichten. En als je meer gangen, hoef ik minder te sturen. Dan is er rust in alles. En heb je meer rendement in het hele zaakje. Hier weer de bocht om, linksaf, vakje knikken. Ik ken er wel iets meer, zou ik denken. Stuurt er wat makkelijker. De mannen die gaan plat voor het laken. Als een jacko. En dan even joggen naar want dat is toch een beetje uw taak, hè? Een beetje vooruitgaan. Het is natuurlijk wel heel grappig om te zien dat de streetber eigenlijk de eerste wedstrijd
Zonder even de valse start om mij te nemen. In ieder geval als een de eerste eindigt. Maar het waren dus ik Rom op kop leidt. En dan doe je het toch wel heel aardig. Ga je het even hebben over een stukje favoriete rol en hoe dat gaat. Nou, het trim, dus, trim heeft een goede van elkaar. Hier dus vierde worden in de IFK's. Om nog even daarop waarom te komen, zien we als eindstand in de IFK's. Misschien wel leuk om even mee te nemen. Pieter Jelle Stulke waren uiteindelijk natuurlijk kampioen. Zeker heerschap bij de Engelsman. Daarachter op een tweede plak. Pieter Jelle is dus net aanwezig. Zeker dus inmiddels vervangen toch zo'n Arne. Gele Tadema weer treden. En Steven Siesling met bemanning voor de vierde. Dus het is wel grappig dat hij dus de lijn van het positieve resultaat in ieder geval terugzetten in misschien net in uitslagen met een OCS erbij, maar wel in de snelheid van het skip. Dus dat is voor hun denk ik een mooie bevestiging dat het erin zat en dat ze daar tevreden mee wijzen kennen. Ja. Het is mooi dat je het seizoen staat te kennen. Nou, beter zou dan andersom. Beter zou dan andersom, ja. Dus krijg ik even de Warkemers, die hier even een technisch dingetje. De Geek die is verbonden met een kraanline. Die hebben eigenlijk een beetje te volle dat lientje terugzetten. En dan zie je dat het achterlijk een beetje dwingt om de kraanline heen. Wat slijtage oplevert. Dus kraanlientjes zullen wel iets lastig kennen. Hier werd de Ora et Labora, die werd als nummer 4 richting de boei. Maar die is juist al een dikke knikker bescoord. Hè? Dus die had er de broek ik vol, zeg maar. Net letterlijk, maar tenminste mag ik hopen. Ja, dus dan hebben we de strijdbreien, Ulbezwagen 2, de jonge Jan 2 en de Ora et Labora 4. Dat klopt. Hier komt de redbad aan. Ik zag verhoord dat er in principe voorin nog redelijk weinig. Ja. Verder wien dus weer in de drak waar de loer erin gaat. Plat voor het lappie. Alles weer breed uit en hoe zwidder het met die loer wordt. Hoe harder het waait, hoe zwidder het haast en ik ben met die loer wordt. Dus dat wordt in alle opzichten wordt het wat harder werkje. Nou ja, dat is net erg, want dat is als schuutje zielen wil je dat ik graag en 4 dat ik mooi. Maar het moet elke wordt een behappen wezen en dat is belangrijk. De 3 gebroeders. Ze hebben rom, hè? Ze hebben heel rom. Ze hebben rom, Knikker bescoord. Knikker gescoord, Jirik. Het scoort lang net aan. Maar hoeft ik net meer. Je ken ik zitten wat de volle meter zielt. Als je Safir en Kriek dwam met dan is er een kortere wij wel mogelijk. Goed, misschien in de Wienik wat rommen, dat ken ik. Maar in principe heel wat de volle meters maken. Hier gereden 6 tonnen achter de redbad. Zo leidt het veel maar meer wie ik aardig uit elkaar weer. Ik heb hier mooi op de track and trace hebben Shen. Dit is eigenlijk verdeeld over de hele mar. Iedereen zit overal nog wel. Dus dat is, het is verdeeld. Het leidt 4 uit elkaar zeker. Het leidt aardig mooi verdeeld uit elkaar. Dan zal er qua wien denk ik en qua tiersbestek zorg ik wat donkere wolken nog wel erachter aankomen. Wien daar in die hoeken. Ik wil weer een finish inkomen. En dan denk ik wat ik zie is dat ik denk dat er haast een menig een mijn lietsreef kan naar start komt. Want het verhaal van alles onder controle hebben, just zeker aan de Wien wel. Zomaar zo rom ze je varen, hè? De Wien een graadje of 22 naar rechts draait is. En net minder in kracht. Dan zou het u misschien net verbazen om dat haast een finish erin leidt, net? Ja, dat zou u net verbazen. Maar dat zou haast een motion. Ik kom nog een vlaagje aan. Oké, ja, het is een mooi beeld. Jouwt niks. Maar dus aardig hoe zielt, hè? Dat zul je hier ik mooi. Ja. Ja?
Hier dat mooie groene topje. Jimte. Ja, die had de scoorde al aardig los. Hè. Die kent eigenlijk vervol net iets meer mooi als jou, hè? Oké, er komt nog even de schakel. Oh, dat is bij de boei. Die komt hier nog onder. Jimte. Nou, dan ben ik beneden de tieken nog. Snel er het om Azen erbij te komen. Zij de wien wel redelijk rom. Dus het seizoen er wel in aansluiting kennen, mutten. Maar het is wel van het Jens. Ja. Ze is vast. Zo, de krijg de score, dus dat zal Jelle hem ik wel helje. Dat rent wel los bij Jelle. Dat rent wel los. Ja, hij maakt hem gewoon. Ja, mooi hoor. Ja, dat, goed zo. Wat chauviëren. Dan komt Aasten. Ja. De Gruttegeert. Mij Dokkum. Ik een knikkel in de scoort. Knikkel in de scoort. Gruttegeert rondje draait. Dus daarmee op achterstand die leidt eerste boei. Bij de eerste boei verder weer leider logisch. Plekje of jou, 4, 5 misschien. Maar nee, de rondje draaien wordt dat toch lastiger. Ja, hij is van 4 ook. Klopt. Hier de Dokkumers. Inmiddels wel voltallig. Zijn we even weet ik net. Ik heb net. Nee, had ik niks. Jelle maar boei. Dan ben we inmiddels Jelve 4 van haast. Dan was het een padje. Het is een mooie droge sneun. Hè? Ja, dit is prachtig. Ik hoop dat de mensen thuis er van genieten. En dat ze het... Sjant jou ik wel aan, sorry dat ik je onderbreek, maar daar kom ik wat de orenwolken achter, hè? Ja, iets stabieler misschien. Dus er is zo, ik kan wel wel eens wat meer wie nu komen kennen en misschien wat buienactiviteit, maar goed. Dat is maar kijk even, hoe het komt. Verder wie niet, maar de loerte, alles er werden buiten maximaal. Kijk ik helemaal uit. Nou, zoveel het. Zo dat Wietse eerst op dat meer doet als Jelle. Nou, dat is zo ik ze winst. Eigenlijk krijg vrijbloei van het wand. Dat weet ik net. Breed derde bovenin het Ian en ik een dikke palenwien. De Wargemers. Ja, ik heel rom het er. Dus die vlagen die wappen die derde rug. Hier had de finish. Ik weet net dat we daar muis drone gast komen kennen, maar dat we in beeld krijgen kennen had die finish er al in leidt of net. Want dat zo betekent dat de streetbird daar nou aankomt. En dat hij misschien al wel naar de finish takkeert. Maar goed, dat is... je kiet er bij de makken, maar er zitten aardige plooien in het tuur. Giet dat goeie voor de gaffelback naast de mast. Ik dacht dat dat net helemaal goed ziet. Er steeds wat meer krachten op het hele zaakje. Dus, ja? Een beroep die... Ja, dat gaat net helemaal goed. Giet dit net helemaal jovel, jongens. Ik komt er meer... Hier de streetbird, alles onder controle. Vegen met die bak. Ik alweer een knikker bescoord om het schip voor rug te houden. Dus zo dat is even loslaten met achterop. De vak aanhouden het liefst. En, maar onbedreigd naar... dit keer wel een eerste plak. Ja. En knap dat je 2 keer met zulke omstandigheden goed de start komen kennen. En, ja, prachtig. En dan ik fut varen kennen. En zij gaan net echt scheef, hè? We horen de gang, hè? Ja. Dus ze gaan wel wat scheef, maar dat ding bloeit op snelheid. En ja, dat is een van de DNA van dat schip. Zo, hier hebben we de finish. Ja, maar dit is ook mooi, hè? Ik kan zien dat de Wiening echt hoe de hele maar wel tan neemt. Ja. En inderdaad, op wij naar de finish ligt het. Ja, en rust in het schip, hè? Ik bedoel, ik giet nooit heel erg scheef. Komt weer doorheen, scoort weer wat aan en gaat scheven. Best tussen de broers in de bek. Prachtig. Dit giet hut. Dit is vegen. En misschien wel net finish, hè? Ik weet het net, maar... Ik het wel. Ja, de winnaar al. Nummer 1, de Streetbird van harte, jongens. De vuist in de lucht. Stevige sling en bemanning. Mooie overwinning. Van Kapper van eigenlijk onverstoord
onverstoord terug. En eigenlijk de tweede overwinning, maar zoals we zijn, de eerste pot winnen ze te betiert. Hartstikke jammer, want dan zie je natuurlijk even rom in de gold zitten. En nou weet ik het net, dat zal nog wel een dubbeltje bekend worden. Maar een eerste plakje... Zou je er haast wel in komen? Is maar dat, zo was het heel erg. Ik weet net dat Ulbeek al bijna bij finish is, of dat we dat nog schenken, dat hij daar ik is. Of in ieder geval aan taai is. Ik heb die finish ik mooi mee, maar dit is de nummer 3. De jonge Jan zit in mijn 9 net heel 4 meer achter Ulba, als ik dat even in flits zeg. Ja, daar gaat Ulba. Ja, dat is een toeter. Dat is Ulba. En daar is het de Waaksdom. Nummer 2 gaat nummer 2 deze wedstrijd. Die weer de eerste wedstrijd die de Hewitt Shield het 5e. Dus die doet eigenlijk wel. Die doet het eigenlijk wel hartstikke best. Ja. Dan hebben we de jonge Jan. Ik keurig. De jonge Jan. Bart Westerhof. Netjes hoor. Vliegen hier debutant. Dit hier vliegen hier promoveert. Dit hier gelijk in de B-klasse. Dus dat is... Mooi skip ik. Hè? Ja, prachtig. Ja. Hier van de mooisten, hè? Ja, zeg dat. Mooi skip. Vader, ik mooi terug in hoe het komt eigenlijk. De vlagen, hoe komen ze eigenlijk net. Ja. Handjes omhoog, daar komt hij. Zie ik Jeroen de Vosink. Ik geloof het wel, hè? Ja. Derde plakje. Jonge Jan. Jan Bart Westerhof. Dat zal Sietse Broersma nummer 4 worden, denk ik, want dat zal wel net zoveel verloren wijzen. De Ora et Labora. Sakrek, de wedstrijdje voor eerste. Nona in 4e plakje. Die zit in ieder geval in de Goldvliet. Ja, die doet hele goede zaken in het klassement, hè? En mijn goede gevoel in morgen, hè? Die ziet, hege klassement. Ja, maar er is morgen geen klassement. Nee, maar naar Hewitt, ja. Naar Hewitt wel, ja. Voor in de kroeg, hè? Ja, uppakee. Ja. Handjes omhoog. Nummer 4 hoor. Handjes. Panadero. Vaart ik al verschillende heren in de schip van Willem Timmer. Absoluut. Wordt dit nog leuk? MCM, we hebben hier de 3 gebroeders en de Redbad. Dat zal de Redbad wel oprijden dat het raas boven draait. En dan zullen de finish ik haast wel aankennen. En dan bewaast nog weer bij de nummer 4 van deze wedstrijd. Ja, en dan hebben we langzaam de break weer in het vooruitzicht. Ik heb dus nog even een opwarming voor de laatste pot van vandaag. En dan hoop ik dat bij de Langwardes alles relatief meevalt op menselijk vlak. Maar dat weet dan wel in al het mooie hoe het dan is. Qua zielen is dat toch wel iets wat je... Ik ben een beetje hingemloeid op beeld. Dan denk ik, ja, wat verdikken jongens. We moeten er nationaal een goeie om denken. Want het is linkersoep bij deze omstandigheden. En je bent met handen en vingertjes in het grote geweld van blokken en touwwerk... ben je maar een heel licht schakeltje. Dus dat is, en kwetsbaar. Dus we hopen dat dat al een goede verhaal is. Maar dat zal waars voor jij. Tot zover eerst, de commentatoren. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi.
At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Wat een geweldig mooie wedstrijd hebben we gekregen bij Sjoen. De wien die loopt heel tijd hudderoen. Jens en Jaap, bedankt voor je prachtige verslag. En je maakt al voor de geweldig mooie beeld natuurlijk. Ik hoop dat iedereen een mooi meegenieten kan. We zullen even weer om op deze wedstrijd. Groep 1 en 3. Nijs is dit Mart. Huisman. Ja, hoi. Klopt. Hoi. Nou, doe kerstboom. We hebben romzin dat het huddewaaien is. Ja, we hebben denk ik een machtig mooie wedstrijd, Sjoen. Het is, de kopjes die staan er nog krek net op. En ik denk dat de meesten er aardig klauwen aan hielden. Want ze gingen alle fut voor vol. En dat, ja, dan kan je ondertussen niet meer reven. Dus iedereen heeft een zwiere wedstrijd aan. Ja, de volgende groep die zal zeker mooi een riff aan de start verschijnen. Ja, want ik heb het idee dat het alleen maar hudden begint te waaien. Dus ik denk dat ze straks wel een riff gaan zetten. Ja. Wat voelde jij benammen op in deze wedstrijd? Nou, wat mij benam opvoel wie... de eerste, vanuit de start wie toch wel weer het belangrijkste. Op een gegeven moment roen alles aardig uit elkaar. En we zeggen dat de strijdbeur met Steven Siesling en Ulbe Zwager, die kwam beide op stuurboord. En er kwam een hele groep op stuurboord. Zij waren eigenlijk de enige twee die er voor deel koerden. Ulbe die kwam nog krek bij de jonge Janne tussen draaien bij de heegste tonnen. En toen die trein een keer vet werden, is het god alleen maar groter worden. Ja, Steven dus weer op Ingen. Ja. Eind de vorige wedstrijd ook al, alleen dat die weer dan vals. Maar wat liet er hier eigenlijk mooi zien? Nou, dat er het skip wel aardig aan de praat heeft. Want dit liep best. Zo. Ja, had er nog concurrentie in deze groep hoor? Als je dat hing het natuurlijk altijd wel van de start aan. Hij zit er nou weer goed bij en dat is natuurlijk in. Als je er tussenin zit, dan wordt het natuurlijk wel een stuk moeilijker om er tussenbij te komen. En het start is het belangrijkste en dat het er hartstikke best ding. Ja, absoluut. Dan Wietse Heerskop, die de vorige wedstrijd, de eerste wedstrijd, ik mooi mijn. Is ik weer, maar die kwam in een penibele situatie terug. Ja, ik denk dat er op een zegde zonder plakje ongeveer bij de heegste tonnen aankwam, hoe stuurboord. Ja, dan proberen ze hem te heljen en dat koer net en dat wie maar de Ora et Labora wie dat. En ik denk dat er daar een protest van kregen het en toen had ik terecht een rondje maken. Ja, en dan moet je achteraan aansluiten. Ja, als we achterin het veld zeggen, wie en daar nog dingen die verrassen? Net die verrassen. We hebben wel een paar uitvallers jongen, mede door de Hudewien. We hebben dat er een Lieds akkefietje wie bij de onderste tonnen, maar een klapgijp. Ik hoop dat het allemaal goed is daar aan boord. En voor de rest net heel volle opval. Is dat een goede keuze om dan er mooi op te horen? Als je denkt van ik had net meer in de macht of... Nou, ik heb onder andere de takkomstjongen. Daar zit ik een jonge bemanning op. Een nieuwe skipper zit daarop. Ja, ik denk dat op een gegeven moment, als je het net meer in de macht hebt, dan is het wel een verstandige keuze om ermee op te houden. Want het begint steeds harder te waaien en we moeten geen ongelukken hebben. Nee, er binnen deze hele dag ik al wat valse starten.
Ja. Zitten er nou ik weer bij? Ja, er zit nou ook weer een paar valse, of een valse start volgens mij. De deviatie bij vals. We zeggen meer weer omgaan, maar de week in mijn averij die houdt op. De jonge Jasper is ik ophouden. En ja, we zeggen Gerrit de Vries ik weer omgaan. Dan weet ik net of hij een valse start hier of dat er de tonnen net helemaal helle koen. Maar Ja. Is het, maar deze wien, ik zit hier nog wel goed te varen. Je moet, hoe voel ik een beetje in de wedstrijd zelf als zijde. Zoals dan doet een rift erin, kerst echt nog wel mooie zielen. Ja. Maar hoe lang gaat dit nog terug? Nou, ik denk straks de volgende groep, die kennen er ietsje beter weer op inspelen natuurlijk. Maar als je de voorste neek op een gegeven moment, dan lees je er wat uit. Dan hoef je net meer op het scherpst. Natuurlijk, je bent altijd scherp. Maar je hoeft net meer vol aan de wind te zielen. Dan kan je iets meer mijn knik erop zielen. En dan heb je hem iets meer in de macht. Ja. We krijgen aan nog de liedse aan. Mag het de terring nog wat voor u? Nee, ja, ik heb zelf, ik wil in de liedse A-shield. Ja, dat... Als je daar kijk gewoon rijden en dan kan het ik lang kan het terug in. Ja, absoluut. Nou, wachten we hoe die wedstrijd aangaat. In groepen 2 en 4. Die zullen dan nog starten. En we zullen even zien of er al een tussentijdse uitslag is. En dan hebben we even een Age Bandstra voor haar. En die is nu het wedstrijdskip geweest om even dat op te vregen. Ik zag hem nou even net op het skip erin. Dus waar weer tot de derde nog even dadelijk op hebben rondkomen. 10 minuten voor de start en dan krijgen we dus nog even de groepen 2 en 4. We wachten nog even tot Jens en Jaap weer op hun plak zitten. Als Age intussen nog even bij ons deel komt, dat zou natuurlijk hartstikke mooi wezen. Mart, kerst ook nog even maestro in mijn oors wat de top 3 wie in elk geval van de Vliene groep, de vorige groep die we zeggen? Ja, zeker. Op een eerste plakje hadden we de Striedber, Steven Sieseling. Het hadden we Ulbe Zwager met de Waaksdom. En op het derde plakje hadden we de Jonge Jan. Ja. En wat dat dan dadelijk doet, maar de klassement, dat hebben we nog even zien. Ja. Hebben we al protesten zien? We hebben wel een paar protesten zien. Ik weet net als ik terugzetten binnen. Maar we hebben wel een paar mareerde vlagjes en varen. Ja, dus het moet nog even praten worden hoe wat eruit komt. En dat is altijd weer een verrassing. Nou, we wachten het al. We zullen dadelijk eerst nog even naar die laatste wedstrijd alweer van Juwet. Groepen 2 en 4. Jaap en Jens, succes. Yes, dankjewel. Dankjewel. Daar ben we weer. De laatste wedstrijd erbij, Jaap. Hey. Ja, die gaat mooi. Je wordt s'morgens wekker om jou zo aan te denken, kom eens een lange dag worden, maar ik ben er ik alweer. Ja, zeker, joh. Het zit je mooi in het kaboefke. We zitten hier, je moet je voorstellen, we zitten hier in een containerke. Ja, meestal heb ik geen idee. Nee, we zitten hier in een containerke. We hebben wel wat beetje lucht, maar het TL-buisje hierboven nu is... Het is al hartstikke dikke nader. Ja. Ze noemen een bakje koffie naar binnen, een patatje, een satéetje. Het is dikke nader. Ja. Maar we hebben geen weet wat er in de Hiermelur gebeurt. We zoeken de beelden, dezelfde beelden die we moeten hier bloeien. Nou, we maken er net even nu tussen de wedstrijd even 4 minuten even een luchtje. Maar... We hebben de enkelband om, dus wij net de 4 fut. En zo houden ze in de gaten. Maar wij hebben u ervoor op, Jan. We doen het met liefde. En het... Dus dat je hem zo vol mogelijk informeren wat er op het wetter zich uitspeelt. En zoals Jens ik zei, we binnen bij de wedstrijd Fjouwert daar. Welke groepen hebben we? Ja, wat voor groepen hebben we? 12 in Fjouwert net? Mij 12 in Fjouwert. Zal ik ze eens even opnemen? Ja, doe dat eens even, jongen. Nummer 2, startgroep 2. Daar hebben we Dennis Landman in de B-klasse met de Freunskip Blauwe Huis. We hebben Jilles Bandstra met de vrouwen Jantje in de A, de hier. Mijn Nijschip van Staveren. Johan van As, C-klasse, Zwarte Wief van de 10e. Bas Krom in de B-klasse, de verwisseling uit de Indik. Arne Heerschop, de nummer 1 van Vermoon. In de C-klasse met de Engelsman uit Utrecht, mijn stadje. Jan Overwiek, C-klasse, 2 gebroeders Stap en Twel. Mark de Koe, B-klasse, Hoop op Zegen uit Sleet. Tim Roscheurius, A-klasse, Grutte Pier uit Beekstersweg. Remy de Boer, B-klasse, met de eenvoud uit Harlingen. Dat wie staat groep 2. Dan gaan we naar nummer 4, startgroep 4. Dat zijn de Lietse A-scootjes. Daniel de Bruyne,
de Tiert zult leren uit Amsterdam. Jibbe van der Veer, de Welvaart uit Eelhuizen. Herke Boskma, Lietse Famke uit Lemmer. Vanmorgen knap staan houden tussen al het geweld van de gruttescheppen. Wiebe van der Wal, de broekophouder uit Jestemar. Henk Frankena, het ABG'ste schutsje uit ABG. Bouke van der Vaart, met het Lietse Band uit Lemmer. Jochem van der Vaart, met de Nooit Volmaakt uit Lemmer. Jelte Hoen, met de opstekker uit Snits. En Riemer de Graaf, met de doeken van Martena uit Drachten. Nou, zoals je hem zag, dan begint het wel wat te waaien. Het kanon had het reef zitten laten. Of er nog een bij dingen. Maar het begint inderdaad aardig te waaien. En je zag het, we krijgen bovenop met de man en de vrouw. Je druk even hoor. Het liep het net minder te worden. Dus het is, het is in ieder geval zaak om de boel goed op een rit te houden. En veilig, in ieder geval veilig tussen te komen. Want alles leuk en aardig, het is een wedstrijd. Maar het hoeft net op haar en snaren. No? Nee, je met het hele seizoen nog, hè. En los van de persoonlijke veiligheid, je wil graag het zaakje heel houden en dat is het net waardig. Kijk wat ik zeg, je hebt het binnen maar krijg maaien en alle wedstrijden en alles komt nog. Dus het heeft niet zin om alles op spul te zetten. Maar het is wel omstandigheden die gewoon goed zielbaar binnen. Dus je moet het zien dat je het zaakje er op oude stemmen. Dit is grappig. De oranje vlag ging er zo. Dit is 4 minuten. Vlat toch? 4 minuten hing het al. 4 minuten. Ik zal de timer er ik weer even bij pakken. Dan pakken we de fjouwer even. Ik heb de oranje vlaggen heb ik nou net zien. Maar die wie denk ik toen wij nog even... Hij is er net naar beneden helpen. Het urinoir ron hebben ze die denk ik al hezen. Dan gaan we dus aasten naar de 4 minuten. En dan moet het alweer even rap. Dus als wij misschien even naar de track and trace schakelen kennen, is het wel even grappig te zien. Omdat het harder waait, hoe je ik net zo heel dicht meer bij die start in de buurt te wijzen. Oftewel, jou is dan makkelijker te overbruggen. Justeer op het kaartje, het verspreidt zich wat meer. Er ben ik, of ik ben gek worden, ik ken zo heel volle meer. Nee. Terwijl het jouw minutenschat in aantocht is, dat is nou het geval, 4 minuten. Nee, ze binnen er ook net al keer. Maar goed, ik kan het wel hebben hoe degene die er... Vrouwen Jantje, het ik er even in. Ja, we kunnen het wel hebben hoe degene die er net binnen, maar lief het vooral hebben hoe degene die er wel binnen. Ja, inderdaad, dus een reefgedrien. Je zag het aasen bij een aantal meer, denk ik. Ik even vooruitlopend op de dij van morgen. Ik een dikke bries voorspeld, dus misschien ik even in die setting nog even varen willen. En zoals we het al zijn, krijg in je wordt al eerder. Je kan beter de zaak in balans hebben met een reefgedrien, dan dat je voor vol varen, dat je elke keer knikken moet, oftewel scoort moeten en weer aan en weer los en weer aan. Onrust in skip, onrust in bemanning, rendement naar vanand. Dus dan moet je misschien wel even zo slim wezen om het zaakje iets lietser te maken. Dat het skippen rustiger is, met dezelfde snelheid en meer rendement in het zaakje. Ik denk dat een aantal dat ik verkiezen. Anne had het er nog van volop, misschien Broeker even. Maar we zullen daar eens in beschouwen. Wat zei je? We kunnen misschien niet oors, omdat je vroeger gewoon bij SICK als bemanningslid zielt. Dus die kent het schip misschien op die manier qua setting en qua setup. Ik wil wat beter. Deze moet nog rap. Het Lietse Famke. Ja. Die heeft nog 12 minuten en 20 seconden. Dat lijkt me toch een vrij lastige opgave. Maar we gaan het zien. Tel, ja. Nee, we zullen zien hoe misschien. Dit is wel een kwestie van voorbereiden. Hè? We hebben, kijk al hoe we gewoon hebben. Een groot deel van de wedstrijd zit ik in de voorbereiding. Hè? Dus laat het je net hoe komen. Probeer te anticiperen wat er te gebeuren ziet. En probeer daarop in te spelen. Dat je zo weinig mogelijk een tafel oerlitten. En dat je clear bent op het moment dat het erom gaat. Lietse Famke, het vakken toch ik alweer bij. En zeker die grutteskippen, die hebben vanmorgen als eerste wedstrijd zield, of nou even een beetje. Die hebben natuurlijk, de oren zielen schenken. Die
moet je in principe als analyse wel zien kennen hoe zij nou zielen moeten. Ja. Dus hoe komt je net? Laat me het zo zeggen. En terwijl we nog 1 minuut 24 hebben voor de start. Ik heb wat skippen die de wedstrijd volbracht om out te meren. Dus iedereen is op zijn manier mee bezig om het zaakje of uit te sluiten of te beginnen. Dus het gaat mooi in elkaar roer. En we wassen nu op het 1 minuut schot. 4, 3, 2, 1, nu. Ik weet niet hoe het met die neren is, maar ik heb deze altijd vrij duidelijk. Ja, hè? Bekend. Bekend. Mooi shot van boven, jongens. Daar hingen we om vregen. Geweldig. 44 seconden. Hebben we wat meer oerzicht. Oer de startlijnen. Helemaal perfect. En nu zullen we inderdaad hoe de meesten timen. Zullen we daar vrij rom in komen van boven. Je ziet een aantal onder op een lijn. Het is redelijk verdeeld. 24 seconden nog. Hier het Zwarte Wief, Johan van As. Die houdt hem al omheeg. Nou ja, die had ik. Het is nog 10 seconden, dus het lijkt mij dat de rest aardig let is. Ja. Of hier waar is hij? Of hier is een. Ik weet net wat. Ik weet net precies wat ze doen. Dit gaat net helemaal goed lopen. Hij zit al boven de lieden. Nou, dat is een mooi verhaal. Individueel. Nou. In elk geval het Zwarte Wief. En ik hoop net de vrouw Jantje. En we zijn los. Ja. De ST is heel mooi futje bovenin. Ervan uitgaande dat het Zwarte Wief nog waarom gaan zal. Je bent er helemaal omheen, dat doet er nou een keer. Helemaal omheen, ja. Gruddepier, goed fut. ST, goed fut. En daaronder leidt de één fout, dacht ik. Ja, klopt. Remy de Boer. Daar met de ding is nog omheen, Zwarte Wief met er nog helemaal omheen. En dan nog helemaal weer onder de linie komen. Dus die heel even fut. En dan is hij scherp haasten om te zien als die de vlag naar beneden ziet. Dat zo beschutten dat de jongen, het Zwarte Wief de enige is die te bediend is. De meeste met de led. De meeste met de led. Dat kunnen we vrij duidelijk stellen. Ja. En het is mooi in de shot te zien, jongens. We krijgen een heel verhaal. We krijgen een heel verhaal hoe we op die het wijzen. En de eerste start en het deel is belangrijk. Maar vooralsnog is een heel groot deel hier te let haasten. Ja. Daar op die bakboord. Ja, dat gebeurt ergens wat weinig. Oh, dat is hier bij de start. Ja. Albegeer die daar op bakboord komt. Het Lietse Famke die daar neemt er al stil op stuurboord leidt. Ja. Ik ben viersten te let, hè. Het is wel even zo goed wel apart om te zien dat je in dit geval je komt het hier zult leren, komt nog bij de start aan. Nou, ik denk dat wij zeker 2 minuten onderwijs binnen. Ja. Wat net meer is. Hier de Gruddepier en de ST, dat zullen denk ik samen de koprinners worden. De Cassien had dat ST, het een reefke, Gruddepier had er wat meer doek op, leid ik wat schever. Nou is maar de vraag, wat het meeste rendement? Dat ze beide vrij voorlezen is zeker. Dus die twee die kunnen het daar bepalen. Gruddepier nog net, kennen nog net Verdel. Dus de ST die gaat nou ik ree. Ja. Die heeft dus de vrijheid om te draaien. Dan zal de Gruddepier daar net volle langer op wachten. Ja, ik zit er al. En die hebben hem best, hè? Ja. Hoppakee, de vak al vol. Dus die komen ik in mooie vlagen aan die kant. De Gruddepier dichter bij de wal. Dus die heeft er in principe de vier naasten om het hoekje als eerst. En zo kunnen we moederskip direct naar achter. Ja. De Brezem. De Brezem. Ja, prachtig shot, jongens. Ja, ze hebben... Roosgeurius het hem best. Het hem hartstikke best. Vegen met die bak. Best te zien. En Jirik werd het mooie punt, hè. Net terugvallen in scheefte. Dat schip bloeit gangzielen. Ja. En als je continu op in neer en weer waarom en continu op in neer en waarom. Dit schip bloeit in balans. Gewoon gas aan. Je bent als een van de eerste fut. Het heeft geen zin om het helemaal op haren en snaren de kant uit te letten.
Het skip mooi rennen. Het skip leert zich direct verder, hè? Ja. Hetzelfde met de streamer. Absoluut. In brede skippen. Gangzielen, jou ze erom te. Kan een boel wie nou sjouwen. En dat jou toch wel een extra rust aan boord. En als je een smelskipje hebt, ja, dan ben je wat tuiteliger. Hè? Deze skippen die kunnen op gang varen. Nou, prachtig vrouw. Hier de ST. Hier ik mooi te hinnen. Alle rust aan boord. Alles onder controle. Ja, prachtig in beeld bracht. En vegen met z'n beiden. Het is juist bovenin, ik werd mooi de nieuwe wien aankomen. Ja, ik krijg achter hun del trouwens. De volgende die daarachter zit, die krijgt er een waffel in. Dat is even naar Scherp straks. Links in de hoeken, daar zul je mee in gaan. Aasen, die heeft hem heel best. Dus zo bij de top. Remy. En hoe dit u komt. Remy net. Ja, hier ik al. Eenvoud. Ja, er een broekreefje in, kent mooi zien. Ja, dat is het onderste gedeelte. Dan heb je nog net een eerste rever in, maar een broekreefje wel eigenlijk zeggen dat is het onderste broek, de broek van het onderste deel, zoals we dat altijd nemen. Wie is dat er bovenin? Helemaal bovenin, meest rugs in beeld. Dat Jaap zei ook correct, die had hem haast nog mooier. Maar die zit in die wienbaan er bovenin. Dat krijg wel lang ouder hem had. Volgens mij is het een Lietse A-schipje. Dat schipper. Maar wat zou daar is de maar die parkeert hem daar mooi in die hele romme vlaag. Het hem nog steeds goed. Maar we gaan weer even naar de kop van de wedstrijd. En dan, dan tekenen die eerste twee. Die hebben gang. En die hebben prima. En die hebben ik vrij. Zullen we helemaal onder de maar tussen terug aan de heerschop zitten. Die zit dus helemaal aan de orenkant van de maar. Hier de grote pier die al door de wing giert. Dan is het maar scherp wie daar Bob aan inleidt. En wie hem daar nog hoe stuurbord zo goed gaan. Ik dacht Chibber. Ja, de welvaart komt nou in Chibber, beeld. die komt eraan. Die had hem echt heel goed Chibber aan. van de Komt er net Veerlies. helemaal bij. Maar die had hem heel best aan. Die valt er nou wat uit. Want nu is Jedewin beter. Maar kleren Dat er als eerste mijn boei komt. Ja, daar heb ik rekening op, Jet. Die primeur die hebben we helaas net. Maar goed, sluit wel mooi aan bij de rest. Komt wel uw stuurbord bij de bovenboei aan. Dus hij moet al even in de gaten houden dat er daar een beetje fatsoenlijk tussenin manoeuvreren kan. Gaan we in mij schroeien. Ik door voor de schijnvers thuis. De grote pier door ik wel op te schroeien. Als ik de eerste met een gewaagde voorspelling. Huh? Ja, Jos. Als 2, dan hebben de Vrouwenjantje ST. Vrouwenjantje. Die lieken in de eerste wedstrijd ik mooi futten komt. De koede krek net. En het is ook wel grappig dat ze samen niet aan het waal is. Koede krek net voor de grote pier langs. Nee. Moest er een strafrondje draaien. Ja. En bedarren er in het midden terug. En Nol is weer met je beiden voorop. Dit keer alles reglementair. En dat draait Jibbe keurig alle rond ertussen. Het een beste klapmaker daar. Prachtig. Die had kleine A technisch. Ja. Het er een gouden slag, want die komt er hartstikke mooi vrij. Tussen de grote skippen komt er om boei nummer 1. Die komt er prachtig mooi bij. Jibbe op 2, dat is mooi. Vinden wij mooi. Nou, dat vinden we mooi. En dan hebben we Fjouwen. Nee, dit is Jibbe. Nee, dan Fjouwen de eenvoud komt denk ik haast, ja. Eenvoud, dat is 400 tonnen. De verwisseling op 4. Haskrom. En dan is het de Engelsman. Ja. Arne Heerskop op 6. Ja, Jos. En Arne, dit is een mooi moment. Arne duikt er binnen terug. De verwisseling moet erom aanhouden om de eenvoud vrij te varen. Daar komt voor de Engelsman rond de Kralins even Kralins om het tonnen heen. Ja, Alet. Alet van Liereman. Heel goed. Heel mooi. En hebben we hier de top en 12. Ja, leuk. Keurig. Jan Overwijk en bemanning. Nee, zit er keurig netjes bij. Ja. Top en 12 op zon. TNT. TNT. Ja, mooi. Zit er keurig bij. Kom, naar een speeltje op steen. Ja, klopt. Goed zo. Dat terzijde. Even zien, wie hebben hier nog meer? Je wil het naast een... Het
wordt hier wat drukker. Wat onoverzichtelijk. Maar dat jouwt niks. Ja, dan hebben we... Hier komt het Zwarte Wief. Die helemaal waarom wees, maar het toch even zo goed wil weer... wel wat aansluiting. Die skaait erin. En we zien wie er dan om een boei komen, hebben we nog een shot van de boei Lietse hebben. Famke, ja, bliksem. Daar hebben we het Lietse Famke weer. Een Lietse Peuren. Lietse Peuren op 8 dan. En dan... Mark de Koe. Is de Sjen mooi. Komt de kapper op Oudziel. En daar lijkt volgens mij Abigail boven. Ja, Abigail is de scootje. Dan komt Blauwhuis. Die leidt er. Ja. En dan hebben we hier een bak bestuurboord met de doeken van Martena en het Zwarte Wief. Hij draait een led, hè? Hij draait led, maar hij draait nog net. Maar het zult toch een keer moeten haasten. Als het Zwarte Wief er nou een dikke niet in krijgt, dan ben ik... dit is aan de letterkant. Zwarte Wief met de 4 droszielen. Het is dat je net op de prijzen zielen misschien, maar aan alle kanten krijg ik wat te let. Nou ja, zie je net op prijzen, dan gaat het om. Je vaart wel in de wedstrijd. Ja, eens. Je moet de regels respecteren. Nou, en je gaat ook uit van de sportieve plicht van je medestrijders. Zo is het helemaal gelijk. Nou ja, ik vind het zit ik een stukje gevaar bij. Vertelde Jack is niet meer kinder, de geek. En hij is de beste Sjaak. Hij is altijd in de Harry Waddy. Harry Waddy. Hebben we verder nog meesten die om een boei komen moeten die wij nog net zoen hebben bij de bovenboei. Nog de eerste zien heb ik noteerd. Een aantal Lietse A-scootjes achteraan komen. Het kanon mis ik nog. De opstekker mis ik nog, maar die zullen er wel achteraan komen. Misschien dat we hem op het track and trace nog even helemaal zien kennen. Even een Lietse tussenstandje. 1 grote pier, 2 vrouwen Jantje, 3 Chippen van de Veer, 4 eerste Lietse A dus. 4 eenvoud, 4e verwisseling, 6 aan Heerskop, zo'n top en 12. 8 Lietse Famke, 2e Lietse A. Jogge Mark de Koe en Sien Abigail Scootje, 2e Lietse A. Even een Lietse samenvatting. Nou, als je dat zaakje mooi op track and trace. In de eerste naast het cruiserak overeen, denk ik. Lietse Band, wat doet die? Hier de grote pier. Die is alweer onderwijs naar de benedenboei, maar toch wel vlak daarachter de ST, de vrouwen Jantje. Dus die rennen ik al eens een reefje erin op rondwinse koersen wel een beetje naar de grote pier daar. Ze het doek aardig terugstroppen. Misschien wel even technisch, maar je ziet wat plooikjes daar in het voorleek. De middelste rijkbandjes aardig strak. Als het nodig is, dan moet je het wel. En als je iets meer wilde erin hebben, wat meer druk opbouwen, dan hier het iets terug bekend. Maar dat is even vanaf de zijlijn. Prachtig mooi bij elkaar. Ik ken een mooie street voor die, Jens. Ja. Scheur aan die vak. Ja, dat ben mooie. Dat ben korte kreet. Mooie kreet. Mooi betonsje langs. En nou ik weer bij die boei. Je moet zorgen dat de boel er vet dadelijk mooi bij stiert. Douwe die helpt nog eens even met de grutskoop op mij te loeken. Ja, dat is heel schijn dat er op Hichten misschien weer wat. Omdat Krek in de vorige wedstrijd de Engelsman wat heger roen. En dit is wel een heel mooi shot om dat even te zien. Met eigenlijk zo het mooi wezen dat die ST op Hichten nog een beetje heger koeien. Dat er in ieder geval het gat wat dicht zullen kennen op lengte. Maar dat moet ik maar Krek kennen. Nou, in principe heeft de grote pier wel de gunstige positie daar. Ja. Ik vind alleen nog als ik het goede show had helemaal het roer een heel beetje in lei. Ja. Dat liep het. Dus misschien is hem net helemaal in balans, maar dat was misschien nog een beter beschermd. Misschien wat aan de flauwere kant wijzen. Nou ja, dat is ook belangrijk, hè? Dat je gewoon een schip in balans trimmen. Ja. Dat er goed op bezwitten leidt, dat de balans goed is, dat het gewoon in ieder geval ten alle tijde een goede stuurorkest. Ja. En de grote pier is wel in alles onder controle en de gang. Het iets meer macht, hè? Het iets meer macht. Maar aan de andere kant, het gat wordt net vol Lietse of Grutter, dus dan komt het haast nog even op het moment van draaien. Wie zet als eerste de draai in? En hebben we dan de welvaart van Tjibbe nog steeds op fjouwer? Hij wie op 2, hè? Vol. Of op 3, excuses. Ja, bedoel ik eigenlijk ik. Ik denk het wel, hè?
dat is toch wel mooi. Dat skipje wil altijd wel het varen. We hebben Arne Heerschop al vlak achter het koeisjoch met mijn kiewiteken. We hebben Arne Heerschop al vlak achter het schip. Hè. Ja, die hebben nog een beeld. Dit is de welvaart. En dat is juist inderdaad de grutte jongens maar wat meer richten. Ja. En het onderlijk unpent. Ja. Alle druk eruit. Vlak erop. Misschien in begrippen hoe vlakker een zeil erop. Hoe minder weerstand het jouwt. Hoe minder helling het jouwt. Dus wat dat betreft is dat natuurlijk nu het geval. Je wil de pk's erin mee horen, maar je moet het oude sjouwen kennen. Je de grutte pier weer hoe bakboord richting de boei en de ST gaat wat via de fut. Ja, ze varen beide uit beeld bij, dus is het dan nieuwsgierig om als ze hem helje kennen de ja of de nee en dat de ST iets verder gaat omdat ze misschien denken dan heb ik iets meer oer altijd voor de grutte pier al wat krap werd bij die boei. Maar dat zou we verderop wel even zien hoe dat hem verder gaat. Dit is de verwisseling. Hier weer waarom naar de grutte pier komt ik weer een mooie poes erin. Maar onder controle, hè? Ja. Ik gang erop. Ziet er mooi uit, hè? Ja. En dan heb je ten opzichte van een skip wat net onder controle is, heb je wel wat oever. Dan is het al rustiger, heb je meer rendement. Hier de Engelsman oer de welvaart hinnen. Nou ja, dat is op zich wel logisch. Ja. Als dat op die manier te varen moet, dan is dat net helemaal eerlijk. Zo op achtergrond Remy die nog even een lietsvlaagje erin krijgt. Dat is wel het verschil, hè? Daar klapt een fok, daar klapt een zeil, daar giet de balans er voluit. Dan ben ik sneller schip, Jens, hè? Ja, dus, zeker. Maar om aan te gaan, om het zichtbaar te maken van wanneer een schip hutvaart in balans is. Ja. En je wil eigenlijk in die groove varen bloeien, van dat het varen bloeit en dat het de gang houdt. Maar de rakkers gewoon toch alle oneffenheden rakkers tegen gewoon een hoop kwijt. Prachtig shotje krijg je van de lucht. Hier is wat geschreeuw. Dat die het zult leren. Die om welke reden dan ik iets te let met de schoot is. Je zo'n drone in beeld, jongens. Ja. In de vak. Hou de vak heel, tik erop. De dronepiloten, dat ding het vleent hartstikke idee, Mr. Sjen. Dat ding vleent oordeel in. Ik heb vanmorgen dat er 100 km per uur kan die drone. Daar rijden discussies net op, denk ik. Nee, ik krijg net. Nee, jongen, dat is fantastisch. Dit zijn zulke mooie beelden. Hè? Dan heb je een mooie overview. Prachtig in beeld gebracht. En alles onder controle. Prachtig voor de zielt. Het is echt een mooie koelte. Deze man had ik mooi in de macht, hè? Ja. Skip mooi in balans. Vakje vervol. In je revendzeil. En gaan. De grutte pier. Hartstikke bij de eerste boei. Hebben dus lang het hellen. Beide net. Wij dachten, tenminste, nee, ik dacht misschien dat ze er uit die hoeken haast komen. Maar die moeten dus sowieso nog een klap doen. Ja, en ze komen op de achtergrond wordt dat Engelsman daar wel heel heeg bij komt. Stel dat hij hem wel in één klap hel, je kan die best dan wel eens aansluiting vinden bij het eerste deel. Maar dan is het maar krek als er hem hel je kan, vraagteken. En ze zitten alweer in de achterbloeis, hè? Dus, ja. Ik is eigen hoe groot die verschillen dan binnen. Hoe gauw het ze weer bij me kunnen binnen. De grutte pier heeft mooi wat rond de oer. En dan is het inderdaad nieuwsgierig om de Engelsman naast nemen in de gaten te houden. Want de ST die moet nog een klapje dwan. Die helm dus net. Is het dan zo dat de Engelsman hem niet een keer vanuit die hoeken baronnen kan? Want het scheelt hem een mooie ronding, hè? Van Roos Geurius. Op snelheid, verdadelijk in de verderwindse lijn. Naar beneden en gas aan. En dit is mooi om te zien, want nu kom je hier haast een... Zullen we zijn? Daar wie er al? Daar wie is maat al. Is maar er is dan de ST, die zult dat toch... Ik denk dat Arne mijn opsnitter helpt nog. Zonder feitelijk even een rust met de camera. Die komt... Oh, die is nou mijn boei. Dan is het er nog keurig voor. En dan is de vraag of Arne Heerschop hem hier helpt. Een opshitter, denk ik. Een lange opshitter, maar ja. Ik denk dat dat dan een keer draait. Hij zou wat denken. Maar dit is ook weer een afweging, hè. Hij heeft de ruimte. Moet je het dan weer om
een opzitter, dit is wel met het risico dat je de boei rijdt. Of net. Dus ik een mooi shot heb van onderen nou. Kijk eens even zien dat de pijlster echt vlak bij het wetter zit. Dat de zwiddervrouw haast in het wetter leidt. Ja. Ook in de Rijn zit ze door, want het zeil zit boven haar. Zo, je komt aan, hè, met een dikke opzitter. En hij is al even ree geweest. We krijgen even de orenbeelden, jongen. Dus die kon correct aan, scheelt hem een hoop meters. Ja. Maar stel, dat is de molhel. Ja, dat is, wordt een kansje aan. Want hier komt Remy rugs in beeld, die helpt hem net. Dus die moet sowieso dan klappen. Remy heeft een probleem, maar de verwisseling. We hebben Ian Gruttepier op 1. Remy houdt hem de bek al del. Die denkt, dit hel ik net. Ik ben gijpend nog een keer op nee. Nou, die vrouw Jantje 2. Wordt lastig. Oh, een heerschop op treien. Ja. Die bits van zij is net tegen. Dat is de verwisseling op Fjouwer. Die had ik een mooie klapper maken. Van 4 naar Fjouwer. Ja. Dan krijgen we hier de welvaart met Jibbe en Top en Twel. Dat is de volgende. Dat is... Ik zet Top en Twel maar even op 4. Op 4. Die is ik ben naar voren het shield. Ja, die van Zoon naar 4. Dan hebben we... De welvaart. Otter, de boei net racket. Nou, dat mij een oor uitwezen. Ik denk dat er misschien wel raket. Maar dat wist het eigenlijk net zeker. Nee, maar... Goed zo. Mooi. Dat samengevat. Ja. Dipchen, wij zijn naar je plakje Zoon nou. Wie hebben de volgende? Dat zal het Lietse Famke worden. Zullen wij hier op track and trace. Mooi weer even een oerzichtje. En we gaan dus weer even direct naar boei 4. Dan zal het Lietse Famke daar achteraan komen. En ik een plakje woon. Nou, hier om een boei. Hartstikke mooi. Dan krijgen we Blauw Huis. Dit is een mooi shot, jongens. Want dan kunnen we mooi alles op deze manier bij de boei sjambloeien. Blauw Huis ter schuutje. Op 8. Op 8. En dan komt hier het Zwarte Wier voor stuurboord. Hier Blauw Huis. Dennis Landman. Blauw Huis als 8. De koe op Jochen. De koe op Jochen. Had hij alweer gezien. De koe op Jochen. Maar zo, de verliezer van deze ronde is de eenvoud. Ja, die moest van Fjouwer, nee. Ja, eerder nog net. Eerst hebben we Abigail. Ja. En daar komt Remy. Remia? Remia, daar komt Remia. Even zien, hè? 10. Abigail. En nu zullen we hier de malje en de vraalje van de opstekker. Ja. En dat skip hebben we, ik lekker goed op shitter nemen, want dit hebben we de vorige wedstrijd dikwijls jongen. Nou hoop ik dat ze hem nou wel helpen. Maar ze hebben geen gang, alle druk gaat op zijde. Ik weet dat we de boei Sasjen kennen. Ik gejuich, dus ik denk dat ze denken dit is een mooi slag. Ja, dat ken ik, ja. Hier het Zwarte Wierf. Ja. Trekje. Maar een valse start en dus aardig letter begon. Nou Jens, dan gaan ze al weer gasten in het Verderwinse Rak. We hebben nog wat... Hier komt nog... Kleine A's. Er komt nog een Lietse A hier. Dat zal de Tietschild leren, mis ik nog. Ja. En hier ben ondertussen de broekophouder Schild. Ik nog, hier ben ondertussen de ST Schildje. Ik alweer. Om even te zien dat alles langzaamaan weer door elkaar rint. Is misschien nog wel even mooi om naar het track and trace scherm te gaan. Om even in oerzicht te brengen wie waar zit. Omdat alles weer wat door elkaar rint. Je ziet hier de ST, je krijgt een cel naar beneden. Dat is van de Lietse band. Die zal misschien wat de hut waaien voor de malje en de vrouwje. Motorkan, mij niet meer gezien. Het is wel goed zo. Hier de opstekker. Jelte Hoen, nieuwe skipper. Opvaller van Duco Boonstra.
die, als ik het goed begrepen heb, op de Engelsman bijvoegt is als bemanningslid. Als ik het mis zit, Jerke daar in een kroeg hoor. Mooi verder wien. Hij loert er net in, bewust of onbewust, maar in ieder geval we zoeken hem net. En ze zoeken het eerste deel alweer aan de wien in het kruisrak zitten. En dat is het eerste deel, dat wil zeggen, dit is de ST, de vrouwen Jantje. En daarachter heel mooi de Grudde Pier die toch wel blauwen het. Verdel je? Ik denk zo, die moet er wel even een klikje aan. Als de trop begint te waaien, ja, dan het Grudde Pier natuurlijk voltuig en het de ST de Wollenreving. Het kan best wezen dat je qua balans in het schip, dat er al eigenlijk wat omdraait op een gegeven moment. Je just het werk om een mooie vlaag in, nou houden ze hem wel mooi in balans. Maar goed, het is wel even mooi om in de gaten te houden. Als hij die het aanneemt, dan komt misschien de controle bij de ST wel weer wat meer waarom. En die show wat ik, hè? Je vaart ze eigenlijk standaard mijn knikker bescoord nou. Ja, dan verliest er ik een stuk hichter mee. Ze hebben wel heel rommig trouwens, hè? Misschien helpen ze de boeien ik wel, maar goed. De wien neemt net ouw, zeg maar. Nee. Dat is een conclusie. Mooie beelden, hè? Het bloeit een geweld, hè, op het wetter. Ja. Het wetter dat stoot even die kop bij. Ja, je bent er stil van, hè? Prachtig. Fappers, hoe is het? Hartstikke mooi net. Nou, dat doet het maar wat. Dat doet het maar wat. Dit doet het maar wat hoor. Hartstikke mooi. Hè? Hartstikke mooi, zie je dat net. Kijk nou eens even naar Staven. Als jij nog best dat die hem hebt. Ja, die had hem bij de wal heel mooi. Nou is het even nieuwsgierig. Nee, die houdt de boei net. Lang net zelfs. Lang net. Nou, dan wordt het interessant. En dan is de vraag, hellen de ST de boei vol? Want die ben dus vierde terugzield. En zij hebben een kluiver aan, jij? Dikke bries op het eer, Rick. Zij hebben een kluiver aan. Dus de Pier met dank draaien, die gaat nou ree. Het is prachtig in beeld gebracht. Want dan is het zullen we aas, misschien ik rugs, zullen we de ST aankomen. Iets in een rug draaien. Ja, daar komen ze al. Ja, fantastisch beeld. Nou, ze is het maar. Dan hebben wij ik denk dat wij een positiewisseling krijgen. Aan de kop van de wedstrijd. Tenzij het nog helemaal geen moet, maar de ST heeft hem heel best. Vertekent misschien ik ietsjes, zeg. De overview is mooi. Ja, dit is het beeld. Dat is een correct verdel. Maar, zeg, dan komt de ST achter. Nee, door het net. Hij draait hem maar om. Oké. Ken ik. Dan is de vraag, kom je weer op tiert op gang en rijd je dat op? De ST heeft hem vrij rom, dus qua hichte ken het zat. Dat ken wel. Dan heeft er hem toch aardig eruit rijden, maar het gat is dicht. En dan krijgen we op deze laatste wedstrijd van de dag prachtig gevecht. Een leuk gevecht. Prachtig. Ik leuk voor de jongens. Ik voor beide jongens, maar speciaal ik even voor de Stademus. Saffel flexed en Saffel werker aanleveren. Dus wat dat betreft, ja, het is gewoon fantastisch. Dit is wat het ziel mooi maakt. En als je de Saffeloeren in stapje, dan is het ook wel mooi dat het beleend wordt in een toch wel, zo nou is, een tweede plekje. Maar ze het eigenlijk heel leuk, hè? Want die worden jongens van het feestje wel mooi. Ja, ze combineren een mooi ziel met een leuk feestje. Ja, zo. En heb ik een nummer 3 aanval inzetten aan de binnenkant boei. Ja, dus vind even de goede kant kiezen. Nieuwsgierig om te volgen. Dan is het God mij een nummer 3. Ik snap het net helemaal van de Gutte Pier, dat die de regie uit handen houdt. Nee. Clear, Mr. Shen. Oh, hij had hem heel rom op bakboord. Het hem keurig. Ziet ik prachtig, hè? Heb ik alle vrijheid. Ja, maar ik alles onder controle, hè? Mooi knikje in de schoot, vakje vervol en gassen maar. Alles in de macht. Vermoorden dus de eerste wedstrijd een eerste plakje. Ja. Nou, dus werkgoeie meisielend op een derde plak. Ja, dus die volger is net verloren. De Hinwisse krijgt de verwisseling op fjouwer. Even als keerig. Moet daar een verwisseling plak vinden of zoet ze bloeien? Ik denk al, hij maakt het hem vast. Ik denk dat in dit geval er geen verwisseling zit. Dat ligt op een krom verhaal. Een krom verhaal van Bas. Maar Bas die lult alles rucht. Maar dit gaat goed, hè? Ja. Hij bloeit het mooi vol aan. En die had ik weer een gehad, hè? Maar de rest. Ja. Hier komt er
De verwisseling. Ja, is net verwisselen. Is nog steeds het nummer 4. Keurig, hè? Ik tevreden. Om het 4e plek is dan wel binnen een stukje 4 nog in de running. Dat wordt toch wel even leuk. De top- en twelsters. Die kennen haast een Godjam. Die komen van bovenal. Die hebben de meeste hichten, zou je misschien kennen. Die treien houden elkaar er ook wat vast. Het Lietse Famke is de voorste van het onderste groepje, maar dus zou die twee broeders wel weer hinder hier. Dus dit wordt haast nog wel even spannend bij de boventonnen, hoe dat mee vooral die treien, de Frunskip, de Welvaart, het Lietse Famke, treien, nee, 12 Lietse aardjes. Ja. En 2 gruttere jongens, maar die 2 gebroeders die delen er haast nog heen. Prachtig om te zien. Je gaat Bas. Basie, goed gedaan, jongen. Nou, dan hebben we... Overwie kennen wel... Jan Overwie kennen wel knikken bescoord, Jan. Knikken bescoord, Gas. Dan hebben we de Grutte Pier wel even leuk. Wie vermoorden is twaalfde? Leidt nou... haha, in beeld. Net meer eerste. Nee. Inderdaad, de ST binnenkant boei pakt. Die giet je naar de koppositie. De zijde staat al terecht. Ik snap net waarom er de binnenkant net hard. Nee. Levert hem dus eigenlijk jou er het eerste plakje hier. Nou, jou de regie uit hand, hè? Ja. Je kan ik gewoon wat het kost ver de ST bloeien. Ja. En giet die leger, kiest ook leger. De wind komt toch rond maar in. Dus je wordt er net uitdekt. Die misschien even oors kent, maar nogmaals, wij lullen lekker hier uit de studio. En, maar Claire, het is een mooie wisseling. En is inderdaad wordt het haast wel even spannend. Want zo haast het laatste rekje wel haast wijzen. En dan wordt het dan een nieuwsgierig stukje. Dat wordt nog wel even een... Interessant. Ja, een mooie... Maar inderdaad, hè, om dus gewoon in je positie kiezen, wat ik al eerder hoort gaan, hè. De Grutte Pier kwam als eerste mijn boei. Die wiet, dat die voeten dadelijk weer verder winnen, 4 giert. Nee, precies ik verkeerd. Zij de treihoek vinden. Maar je houdt eigenlijk daarmee de regie wel fut. En dat is wel zonde. Dit en Jerik, hè? Zo, nou, nog een voordeel. Zij bepalen. Ze mij net alle rondte nemen. Net alle rondte. Maar zij mij wel een beetje bepalen wat de juiste koers is. En dat is natuurlijk relatief. Maar in wezen kennen ze de Grutte Pier helemaal in de lei te lezen. En moeten ze hebben hier een ding nodig aan. Ze moeten kost wat kost. Een ideale boeironding meidje. Bij de boei uitkomen en dat zaakje aan hebben. 100%. En dan het de Grutte Pier geen kans. Terwijl wij krijgen dat aan het eind van dit raak de finish de richting leidt. Dus dit is nieuwsgierig om te zien, jongens. Geen kortlitten. Mij de ST eigenlijk nooit een futje aan als je in deze positie binnen. Want je weet dat je een laatste cruiseraak ging gaan. Dus wat er gebeurt, ten alle tijden je plakje, zijn te verdedigen. En harde controle hoe je het zinstander. Voor nummer 3 hoeven ze in principe net bang te wezen. Nee, het is hier niet in nood. De rest is net belangrijk. En het is een onderling duel. Nou ja, daar misschien dat je daar als sterkst uitkomen. Ik ben wel even nieuwsgierig hoe ze misschien beiden om mijn boei kwam beneden. Want dan kreeg ik even zien als de hichten en de snelheid dusdanig verschillend is. Hier hebben we Jilles in beeld. Altijd kenmerken dat er achter zijn helm stiert. Zo, hier hebben we weer even de open. Ah, hier is het interessant. Nou ja, dan is het een kwestie van de hichte haren. In geval ST. Nou, een gitaarreden keer mij. Zo zou ik het voorspellen. En had nou de Grutte Pier een vlaagje krijgt en heger aan de wing ken op een gegeven moment. Ja. Rond de qua hichten wat uit. Ja, maar dat mij normaal dat mij nooit, in principe nooit gebeuren. Nee. Maar goed. In mij zit ik hier. Grutte Pier draait. Nou, jammer dat we dit beeld even verlitten. Ja, daar gaan we weer. En de ST giet vet mij. Hupsakee. Lit hem net ontsnappen. En dit is wel een nieuwsgierige klap, hè? Want stel dat Grutte Pier hier mij wat meer gang eventueel in zijn vrije wien wat meer profijt heeft, dan kun je eventueel nog zien dat er op gang misschien wat dwank hè, maar de ST bloeit er mooi boven. Houdt de controle. Dat is mij in principe
Je hebt mooi in beeld. In principe mij daar niks gebeuren. En dat zal direct net gebeuren. Nee, zo je kan niks zitten van... als we haast een beetje verder binnen, dan leidt het tussen het merkteken en de zinstand erin. Nou ligt het er nog even of de Grote Pier wat vuiliger leidt. Is denk ik net zo. Dit shot is even mooier. Dus eigenlijk... Nou, dat kan net zo vol meer in zoekhuis denken. En Steen moet zorgen dat er gewoon snel iets bijbloeit. Hè? Ja. Hij leidt door bakboord. Ja. Had de Grote Pier iets wil. En zijn verdediger denk ik weer even op de Engelsman die daar nog wat onder leidt. Je ligt er niks aan tafel hoor. Voor de Grote Pier is het, je wil graag winnen. Uiteraard. Maar de Grote Pier heeft vanmorgen een tweede plak zield. Leidt dan nou in dit geval Wetwaarde. Even naar de ranglijst zien. Jammer dat je de eerste plak kwijtrijdt, maar die zal daar geen onnodige risico's in nemen, denk ik. Nee. Wat we wel zeggen, hè, dat beide skippen volle jij de regeling binnen dat ze krijgen. Dus de boei net lang het helje. Lang net bij de boei uit. En dat maakt het natuurlijk wel weer mooi. Oei, Grote Pier krijgt even een... Ja, ik denk dat de ST snel iets verschil, hè? Ja, de ST heeft het nog wat makkelijker. Die heeft zo heel duidelijk in beeld. Die gaat wel wat scheef, maar tot Safir. Dit is hem. En nu komt er weer rucht. Dus die heeft het meer in de macht op dit moment. Ja, prachtig om te zien. In de begin van de wedstrijd wie het misschien krek een beetje was om. Nou show je dat het leent. En daar had de hichte ik. De onderlinge afstand qua hichte wordt jij er meer als minder succes. Hè? Oftewel een keuzemeidje om te reven. Ken ik een vooruitstrevende keuze wijze. We hebben het vanmorgen in. Ja, we hebben vanmorgen in. De voorspelling wie ik meer win, toenemend. Nou, zo nou heel mooi dat gewoon de Grote Pier het er steeds wat meer moeite mee. Dit shot is ik mooi. Ja. Die rent er eigenlijk op controle, rent de ST mij. Ja. Dus dit... Ja, het wordt stevig. Prachtige zielerij, jongens. Vanmorgen, als je het waarom zorgt, denk je, er zijn 12 verschillende dagen geweest. Maar vanmorgen weer het blijdstil. Ja. Net warm, maar wel blijdstil. Even nou ja, en als ik nou op trek en trace show, dan zoek haar zitten. En ze doen het ik al. Ja. We kennen haar van naar de Boeita. Hier ik nog even verder zielen kent, maar ze vertrouwen erop, de ST, dat ze de finish helje kennen. Aan de andere kant jou je een hele beetje controle fut, maar zij hebben misschien ook wel de inschatting maken. Controle fut? De juiste Grote Pier ze kunnen nou onderlezen. Hè? Stel dat de wind nou helemaal shift naar links, dan ben je hem als het ware, dan ben je de regie kwijt. Ik heb het al mooi Shen. Dus ze hier ik nog even verder varen kent. Aan de andere kant, ze vertrouwen waarschijnlijk op een hichte. En Sate Shen komt dat ik goed. Hè? Want nou show je echt dat de Grote Pier valt op een staven, op de ST. En dan krijgt hem weer beter, de ST. Maar de Grote Pier ik, maar die eerder iets meer verlegen mij. Het is prachtig in beeld gebracht dit. Zo, de staven krijgt weer een vlaag. En fut omheen, pakt die hichte. Alle controle. En dan gaan we toch wel naar een bijzonder moment. Hè? We hebben het in het begin ik al even horen gaan dat die man bezig bent om zijn schip helemaal te renoveren. Alles vanuit, alles oors, alles nee. Ja. Dit denk we niks van oer. En wat wenharken en dan juist hem de eerste prijs pakken. Ja, het is toch... ja, dat kan... het is toch wel bijzonder. Je bent wel. En dan is het wel even mooi om voor dichtbij te zien dat de man... ik uit de schroeven binnen, want het is toch een heugelijk moment. Ja! Ja, dit is mooi. Ah, dit is mooi, jongens. Dit is machtig. Dit is leuk. Dit is prachtig. Ja, dit is mooi, man. Ja, dit is... Verdiend. Ja. Hartstikke mooi shield, jongens. We zijn net gauw emotioneel, Jaap, hè? Maar, nee, maar ja, een traantje wegpinken. Ja. Sport is emotie, hè? Ja. Sport is emotie. Alle emoties hier in de studio. Alle emoties. Maar we vinden dit mooi. We vinden dit prachtig. Grote Pier, ik prachtig. De Grote Pier op 2, net de 4. Nee. Die shield dus Joert, even voor de duidelijkheid. Twak in een tweede plak. Ja. Hier de felicitaties aan boord bij de ST. Handjes omhoog. Ja, Jilles. Ja, prachtig. 2 bandstraatjes, hè? Ja, achterop. Ja.
Ja, dit is schitterend voor die man. Het werken misschien al en dan, en dan dit wankennen, dat is wel, dat is wel heel mooi. Nou, dan is Arne, denk ik haast hier linksboven in beeld. Die doet ik hartstikke netjes, die is nog net. En hier aan het rijden? En hier aan het rijden, klopt. Dus die doet het denk ik perfect. Ja, dat is Chris. Arne op 2, keurig. Eerste wedstrijd als naar je schipper, dan mag je er net kleien. Ja, handje omhoog. Dankjewel. De man van de Grudde Pier. En dus de Engelsman hier in beeld op nummer 3. En de chauffeur de lucht en daarachter ik aardig dichtloeken. Dus ik denk dat het een mooi moment is om er haast lekker mee op te houden. En dan denk ik dat bier wel lekker smaakt. Even nog even zien. Bas Krom, hè? Ja. Ja, daar is het al. Het toch... nog even mijn opzitter. Het even scoren nog wel weer wat aansluiting Hij ken ik ree, hè? Hij ken ik ree. Het alleromte. Wat er ik. Ja. Hoeveel de risico net op de ziekje dat net nodig is. Prachtig in beeld. Zo ik mooi even hoe gauw zo'n skip weer op gang is. Ik denk dat de man hier dik tevreden mee binnen. Ja, liek het mij ik. Mooie uitslag voor hun. En die het vermoorden ik net min zielt, hè? Nee. Bas. Nee. Bas wie vermoorden, maar ik even net leren. Zesde. Ja, keurig. En ik ben wel benijd te stappen terwijl het ik houden op een keurig 4e plekje. Misschien dat we dat nog even mij niet meer kennen. Maar dat zou wel even... Of we de TT al in beeld hebben, daarachter komt eraan zeker. Zo even mee. Dit is de verwisseling. Hier is stap en twel. Laskrom, mooie plak, een mooie dijshield. Hier de top en twel. Oerbakboord, die zal nog, het station nog een klapmeidje moeten. Dan zou ik zeggen, er maar net een 4 bij wij, maar... Ja. Misschien helden ze me wel. We trekken 2, dus jij kent nou wel, ja. Ik ga die. Nou, dan die wordt, door ik wil te zeggen, die wordt 5. Dat is wel... Dan hebben we de... Er staan een aantal gewaarde voorspellingen in. Ja, goed, hè? Wist ik uit kan? Ja, dat nooit wel. Ik heb alle vinkjes. Oké, nou jongens, doe het maar bij vink. Ja. Ik heb de blauwe vinkjes. Nou ja, dan is deze uitslag van deze wedstrijd. De vrouwenjantje 1, de Grudde Pier op 2, Arne Hisk op 3, verwisseling Fjouwer en de TNT op 5. Dat zou 4, denk ik, vanuit de commentaarpositie. Jens. Ja, weer mooie dag, jongens. Hè? We hebben ervan genoten. En wij jaren wel even de regie. Ja, nee jongen, het is weer een prachtige dag. We hebben van weinig wien hebben wij tot eigenlijk wel een spektakel alles bijmaken, Joert. Ja. Nogmaals, vanmorgen ben we ermee begonnen, maar vanuit uw plak hier ik alle lof en complimenten voor iedereen, want het is prachtig te volgen. We hebben mooie schakeling in beeld. Het is leuk hoe ze aan die rint en het onderlinge contact ik heb met elkaar wat je in beeld hebt willen en hoe je samenspelt en het tak in. Dus volgens mij wie het genieten, wij hebben in ieder geval hoop wil aan. Dus ik zocht en Jer je mooi weer. Bedankt. Ja, bedankt voor jou. Ik kom letterlijk weer eens in beeld. In de toekomst, maar voor de radio. Meestal bedankt. Dan doen we het eerst aan. Dankjewel. Tot de volgende keer. Hoi hoi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi.
At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Welkom, waarom hier op de Langwaardewiel. En het waait heel tijd hudder en hudder. Nou ja, dat is dan ik net zo heel slim, want de laatste wedstrijd, die zit er ik op. De laatste, die finishen mij, achter mij. De groepen 2 en 4. En Aangebanstra, do heeft die wedstrijd goed volgen. Wat voor wedstrijd wie dit? Wie het België? Nou, dat zal toch best hebben. Maar, en we zijn niet een paar keer onder jongens. Die scoort met op Tieterin, want er dan best wel een voet. En het mooiste daarvan, Sean Krek, Vanini in de stut, dat was eigenlijk wel heel mooi deze wedstrijd. En degene die het waar uitvond, die moet altijd wat leren om de boel te middelen. Want hij moet helemaal niks beginnen. En wij nou toch, zo haast, we zitten in een maximum koelte on, vanaf we er nog zien. Sommige zielen naar mijn reef. Maar ik vond echt wel dat... De laatste win wie wordt lekkerst. Ja. En de ST, ja, nou ja. Vrouwen Jantje als de finish hè, als eerste. Ik denk dat die mooi net zielen kennen. Dit is toch ongelooflijk. Ik ken mooi net zielen, want dat gaat jong verkeerd. Ja. Nou, maar dat is toch prachtig. Ja, dit is... ik dacht eerst van de morgen, ze staan weer mooi bij de voeten op de grond. En het was wel even mooi van de eerste wedstrijd dat ze er even nog nooit denken moesten. En Joet gewoon dan op zielt. En dan ik net hier als eerste uit de start waai. Dus ik dan het eerst om mijn op te tonen. En dan gewoon echt op snelheid de Grote Pier verslaan. Nou, de Grote Pier is ook net samen aan skip. Nee. Dus die jongens die gaan uit hun dak, jongen. Dat belooft nog wat voor dit seizoen. Ja, nou ja, het is een geweldige belending voor een geweldig stuk werk wat ze leveren hebben. Maar je vieven en ik, alle mensen eromheen en alles. En nee, het is een project. Nou ja, we kunnen maar rekening mee houden van hier met het zilveren scootje. Ja, en nog twee denk ik dat we rekening mee houden kunnen. Dat wie ik de nummers 2 en 3. Ja. Grutte Pier en Arne Heerschop, mooi de Engelsman. Ja, en dan de Grutte Geert die liet het wat zitten, maar die had toch aardig zit ik heel makkelijk in de Goldfleet. Dus dat ben al fjouwerskippen die sowieso de Goldfleet te pakken hebben. Wie mij ik opvoel is Sietse Broersma. Die had ik een heel mooi klassement zielt en zit ik altijd mooi voor in. Zelfs een eerste plakje, wat er nou in de eerste wedstrijd nog heel mooi pakte. Dus Sietse wie er ik heel mooi bij. Dus dat... Nou ja, wie er dan bij de street, maar die had er ik bij. Maar die had een keer te gauw starten en net waarom geweest. En dat kost hem de Goldfleet. Kost dat hem in de kop, ja? Ja, dat kost hem de Goldfleet. Ja. Dat moet wel heel graag gaan, want hij krijgt maximum punten, dat is een jochentje. Ja. En dan, dan moest ik eigenlijk, om in de Goldfleet te komen, moest maximaal een jochentje punten. Dat zit de grens. Nou, daar zit er. Dus dat is... Als er geluk heeft, maar ik denk het. Maar dat kunnen we niet zeggen, want dat met de commissie uitmaken.
Ik zei, je krijgt een woord, we wat een Excel-programma, maar formules nodig om het klassement uit te rekenen. Du hebt zo het in best die om het van elkaar te krijgen. Dat is net bij te houden. Nog net, nee. Op korte termijn, maar dat is mijn taak ik net. De hele dag net. Daar is de commissie voor, dus dat jaren we jong. Ja, nou, er zullen griffmeesters geweest die thuis al hut ontrekening binnen. Die moeten ik even rekening houden met dat het eerste nummer 1 geen 0,9 krijgt, maar een 1 punt. Hè? Ja, een 1 punt. En dat wie in het beide wel eens, dat vinden we jammer. De beloning van de eerste plak, dat mooi won zien aan de punt wijzen. Dat mooi 0,9. Maar goed, dat heet dan appendix A van het wedstrijdreglement en dan is het dan 1 in plaats van 0,9. En we hebben dat verhoord, weet ik. Maar het peanuts. Ja. Wie ik scootjes bij deze laatste groepen, 2 en 4. Ik heb over de naar naar de Lietse A. Dus toch, die heeft toch wat lezen litten. Nee, de kerst eigenlijk, ja, wat moest dat precies als je mijn Zandvloot ziet, maar eigenlijk qua snelheidsverschil van skippen en dat wie ik wel te zien, alleen het werd wel grappig dat in de laatste wedstrijd Lietse A toch wel redelijk vloot houden achter die grote jongens. Maar ja, de kerst eigenlijk niks precies hoe dat nou komt en het klassement daarvan, daar snap ik al helemaal niks van. Want de punten was van Semmon. Ja. Maar die zielen per definitie in de zilvervloot, dus daar kan je mooi lekker uitsieren. En de grote, ik denk de toppers van de Lietse A doen helemaal net bij. Nee. Die winnen net. Nee. Dus die mist dan ik wel, Tinkste? Die, omdat Centen litten van wat is het aan te verder in het seizoen. Die wordt net rekenen. Nee, zo is het. Maar dan waar die het goed nou, Lietse Famke? Ja, dat was ook, de Lietse band, dat is dan een naaien. Nou, maar die ben ophouden en daar joet ik verschil in de Lietse A die dan ik bestap binnen al. Want die zeiden van ja, het begint te hutten waaien. En de best voor die lol op wetter, dus wat zou het risico nemen. Ja. Age, hartstikke bedankt. Dat is zo deze wedstrijd even een mooi volgje voerdest. En de morgen weer verder. Morgen beste wij en dan jaren we hoe die wedstrijd rennen. Maar zover is het nog net, want we willen even heel graag op deze hele dag weer omzien. En dat doen we vanzelfs mooi een van de commentatoren. Want die hebben alles volgen. De hele wedstrijd, alle 4 wedstrijden, helemaal verslijm van wedstrijdverslag. En ik ben heel benieuwd, Jens Jongsma die komt erbij. Wat is Jens. Ja, verdikke. Dat is, hier is het wel wat als in het hokje onder. Morgen zie je als Maxima in de zon daar, maar nou is Maxima mijn jas aan. Ja, nou is die hartstikke mooi. Ja, en Doos is in de kwattenbroek. Nog steeds. In die container beneden. En lekker mannenluchtje hing het Erik. Ik ga er door, krijg even niet op zetten. En dan denk wat gebeurt hier? Ik wou juist wat. Het is wel noffelijk om af en toe even boven te zijn, ja, even wat frisse lucht. Ja, dat is leuk. En dan weet je even de beleving. Je hebt natuurlijk prachtig op beeld, schitterend. Maar dit is even een windrode jouwt wel de beleving. Is ook wel even lekker. Ja. Van de morgen begonnen we met uitstel. Waarschijnlijk in elkaar. Dit kon wel een lange dag worden. Ja. Maar het voelt achteraan mij. Ik denk dat we mij een goede keuze maken hebben. Ik vind de joggers om even de boel even tot jou wat mooi even naar pauze te zetten. En daarna, wat we hoopten, werd ik spektakel. Ja. Hoe heeft u dat beleven? Ja, prachtig. Het is nou, je hoopt vanmorgen, je riet hierheen en denk je, nou, dat het maar een mooie zieldag wordt. En daar hoop je op. En dan is het eerst even rustig aan en even geduld. Maar hou je nou eindig je met reven en knikken op de schoten en broers voor de kop, ja, dan zit alles er uiteindelijk wel op en aan. Ja. Doos Ziel steekt wel maar een soort volgens mij. Doos wist zielmakker, er binnen een soort mooi hem zeil erop. Ja. Binnen scootjes bij, dacht eens van, nou, wat leuk om die even zo te zien. Nou ja, we krijgen in het verslag ik al even. Is voor de jongens van de ST is het natuurlijk wel bijzonder. We hebben er op een hele leuke manier in het voortraject mee samenwerken. Dat ding is heel wij de opbouw een keer uit de loods gingen om met de meest omheen, omdat wij dan meer te koen. Zodat zij 4 klussen koen en dat wij ondertussen de zeilmeidjes koen. Ja, dan is het natuurlijk wel heel grappig dat je 12 keer in hun geval als eerst zielen. En nou met deze wien, waardoor er maar een reefje in de kloon net dat ze mijn reef wat nou zielt hebben. En dat het zo rent, ja, ik denk dat dat wel een beetje het verhaal van de dij is. Ja. De wien, Lutz, hield ik meer om. Ja. Zorgen dat ik voor situaties die wat gevaarlijker waren? Ja, we hebben even in Holle voor de wien de derde wedstrijd lang waren en de uit en thuis jongen. 2 keer of het bakboord en de stuurbord voor de wien met een onverwachte gijp. Ja, daar ben wel even dingen, dan zorg ik liever de andere kant even op. Ja, Wies, dat is zo link en natuurlijk een redelijk compacte baan hier, dus het zit best wel dicht op elkaar. Ja,
je moet wel zien dat je het met elkaar in de klauwen houden. Ja. Ja. En dat is altijd wel een beetje, het is voor de meesten toch de eerste keer, of een van de eerste keren dit jaar. Ja, dan moet je wel, je moet eigenlijk wel op elkaar vertrouwen kennen dat het altijd goed gaat. Ja. Ja. Maar wat betreft de wedstrijdorganisatie, de baan loopt er mooi in. Prachtig, we hebben mooie kruisraak geschild. Verder wien net heel vol op een gijp geweest. Als je echt mooi verder wien zielen, dan ken je het misschien als een gijp. Maar omdat het ik zo compact wie je ging ik net wat rijke gijp. Je komt er op die manier. En omdat het linksom onderin toch linksom rond is, dan is het net erg om van de rechterkant aan Schielen te komen. Dus dan valt mij prachtig. Ik denk dat iedereen genoten net. Ja. Ik wel tenminste. Ja, ontzettend. Ik denk wij vooral, maar ik denk ook de meesten thuis. Dan bist je morgen weer. Ja, wij zijn er morgen weer. Dan zit nog die oren, 2 wedstrijden, de Gold en de Silverfleet voor Sjen van commentaar. Krijgen we het nog wat drokker. Dan krijgen we nog wat drokker. Heb je al een idee wat het waar dan een beetje? Ja, mooi jou als ik. Fjouwer, misschien in een beetje nog 4 op. Dus het is even een oude wachtje. Ik denk dat er haast een beetje wat buigje doorkomt. Voor hetzelfde verhoort het nee, die buien wel weer wat. Maar zoals Piet altijd zei, we moeten morgen weer eens in het waasje. Ja. En dadelijk zijn we in de kroeg? Ja, ik even in het waasje, in het Orenwaar. Ja, we zullen al even. We moeten wel een beetje fris en fruit, maar we kennen al even Sjen. En even jij hoe de skippers en bemanning het zelf. Even zwetsers. Ja, absoluut. Hey, dankjewel. En die heet ik, Jaap en Jens Jongsma, hartelijk dank voor je commentaar, Joert. Oh, ik bedankt. En dankjewel. En morgen business van zelfs weer. Dan wil ik nog heel graag even, waarom Sjen ik mooi het IFKS-bestuur. Want dit is een hele bijzondere dag voor ze. Want die televisieuitsturing, dat heeft ze vanzelfs heel veel tijd in stutsen. Om Jim thuis, ik alle te voorzien van de wedstrijden. Romke, de Jong, we hebben die al een paar keer voorbij komen zien. Ja, zeker. Hoe heeft u deze dag beleven? Ja, deze dag die heb ik natuurlijk ontzettend spannend en leuk en mooi. En we begonnen van een morgen haast in de kwarte broek. En we staan hier nu haast te verrekken, dus het weer wel bijzonder. Alles hier goed voorbij kwam. Ja, en hoe vies het, hoe het gang is? Wat heb je al voor reacties hoor, Wiggleaks? We hebben ontzettend leuke reacties aan. En ik ben blij dat het tot Safia slagen is. En we zeggen natuurlijk waarom een mooie dag, maar er ben ik wel dingen. En we hebben zo'n zaken jongen, denk van we kunnen haast nog wel eens even evalueren. Dat hebben we al wat dingen. We hebben wel jongen zaken die kennen beter en die met oors of beter. Het gaat heel zo goed, maar we willen het fijn-tunen en we willen het nog mooier en beter hebben. Ja. En daar is al naar uit om daar maar onder de slag te gaan, denk ik. Ja, we hebben al hier en daar in praten. Wij moesten het al even een boom west en dat heb ik al met Johannes even bepraten. En dat gaan we nog even evalueren. We gaan haast even een pilsje geven. Nou, dan is de buis valt er nog iets wat van de schouders. Ja. Maar er komt nog vol in meer om. Want ja, we moeten natuurlijk straks een soort meester nodig om die IFKS te verslaan. Hè. We maken hier een mooie film van. Dat we die voor sponsorenbroeken kennen om naar sponsors te zieken. Maar we moeten haast natuurlijk ook de IFKS-weken draaien. En het is best een lange dag. En daar hebben we meestal voor vinden, voor de presentatie en voor het becommentariëren. Dus dan moeten we zo nadenken hoe we dat goed indelen kunnen, zodat we de meesten enthousiast horen kennen. En enthousiast stoot bent. Nou, wat is leuk. Dankjewel. Ja. Nee, ik heb er ontzettend van genoten. En ik hoop dat er meer mensen enthousiast zijn. En sowieso, ik voor het scootjesiel vanzelfs, hè, want daar hebben we toch het emotioneel voor. Ja, klopt. Dus dat is hartstikke belangrijk. En, maar ik kan me voorstellen, je hebt hier heel lang in ta werken. En dan is het Juwet uiteindelijk Xavier. Dan valt er ook wel een beetje een les van je af. Ja, er valt wel een les van jou, maar er komen ook wat dingen bij. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. En inderdaad, we doen het voor de IFKS. We hebben er al heel vaak het door aan. Ik heb vroeger zelf mooi zield. De wijnzielen nog mooi, maar de C, de B, de Lietse A, die kregen net onder die de Grote A kreeg. Nou, dat stuurt best wel. Er wordt een soort yield in geïnvesteerd. Ja. En hij dan zorgen wat er al hier op het wetter vaart en de onrecht die we net in verhouding. En dat stuurt altijd wel wat. Heb mij al die stutsen. Misschien beter zielen moeten om je meer in de picture te zien. Die geluiden ben ik ben het bestuur, maar ik vind we hebben zo'n mooie club. Daar kun je meer uit te halen en we praten al een skofkoer meer exposure voor uw sponsoren. En we vinden dat we op deze manier meer exposure krijgen. En we hebben het filmpje van nodig om ze te zoeken. Maar het mooie Sinterlitten waar we alle in onze club hebben. Ja, ik wens je heel veel succes. Geniet lekker naar van deze dag. Mooi dat bierke. Ja, zeker. En echt mooi de rest van de takkomst. Want die IFKS, dat mag natuurlijk geweldig werken. Ja, zeker. En daar zwaren we voor de game voor.
En Dob is bij deze ik heb die al een beetje tegen. We willen er graag bij hebben, Maaike. Dankjewel, super. Hartstikke mooi. Ik heb zelf een geweldige dijhoorn en ik hoop Jim ook vanzelfs, want ja, dit is een hele organisatie, dat is alle voor Jim om Jim bij het Scootjeszilm te beloeken. Dank voor het commentaar, dank voor de organisatie, dank voor alle techniek, camera's, Loert, alle boten die het op het wetter wieren. En ik wens je nog een hele mooie junta en tot morgen. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten. Buiten, de richters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.